Dit programma wordt mij mogelijk maken door vakantiepark Klein Vaarwater, de Afslag Wonen en loon- en aannemersbedrijf Nachtegaal Ameland. We gaan weer los. Aflevering 12, Viel de Nacht. Op een prachtig plak op Ameland. Het Frieske Geer had dus hierheen gebracht. Tussen het Oert en de Hon, de uiterste eerstpunt van het eiland. Het is hier werkelijk prachtig. Jenny Kienstra van Ameland die had het hier echt prachtig voor zich ingejochten. En dat jouwt eigenlijk alle vertrouwen dat het al hier helemaal goed komen moet. Want de hele sfeer die is er wel neffens. Hoewel die sfeer eigenlijk toch weer heel anders is als juster. Juster toen wie het stil en toen wie het neer en toen wie het wat brotsig en vochtig. En Joert is het totaal oors. Het is helder en droog, een stuk frisser. En ik roezig, dus dat je van alles jaren hier ons skotje en de loeren, dan is dat vanwege de hudde wien. Maar wel mooi en helder en ik hoop dat we zo'n nacht krijgen kennen. Het zal net lezen aan de crew. We hebben geweldige mensen. Timo die zit weer achter de knoppen als regisseur. Ariane Nijp zit naast hem. Ariane die had alle inhoudelijke en organisatorische voorbereidingen in en zorgt dat iedereen te plak zit en iedereen weet wat hij dwam had. René Dijk en Jan Wenschieman zitten weer achter de camera en Martin Wiebinga die had alle techniek en alle loodregelen. Dat is al goed. Ik hoop dat de rest ik heel goed wordt vannacht. Vreemde krijgen we Bernd Bilker. Toon zit Joen, Greetje Bijema. Waar zit Joen? Rinus Ritskes. En Joen hebben we Jan Postuma te gast, de volleyballer. Hij had het sportmoment van de 20e eeuw beleefd. De gouden medaille in Atlanta. En daar zijn we natuurlijk uitgebreid over haar en over een hele hoop andere dingen. Hij is een uur klein ongeveer op het eiland aangekomen met de boot. Hij is vervolgens met de auto tot vlak voor uw studio gebracht. Dat is hij afzet, het laatste eindje met die rennen. En als alles klopt, als alle organisatie klopt, dan is hij nou onder het rennen en dan is hij nou ongeveer hier rond daar. Dus ik ren nou naar boeten en ze zien dat ik hem opvangen kan. Daar is hij. Wel. Mooi zo. Hey!
Nou, hoi. Ja, goeie. Wat had je hier een mooi plakje terug? Goed, hè? Ja, fantastisch. Hoi. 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 Welkom. Ik ben Jan. Hoi. Ik ben Bart. Ja, Is er wel eens iemand die de hoorn houdt en die net voor de opmerking mag het door in lengte? Nou, nou, weet ik, vaak ben het echt wel grote mensen die dat dan Ja. weer zeggen, van Ja. hoe gek het klinkt. Ja, Ja. Maar het is Ja. altijd een issue ja, natuurlijk. het is, ja. En in plak, Ja. dat is natuurlijk echt het eerste wat mensen zeggen. Dus altijd als er mensen in de hoorn houdt, Ja, dan gaan ze voort iets te zeggen. Van jee, praten. wat lang, of wat had Ja. ze bij die noors. ja. Nou, dat ben vaak, dat zei het nou, Ja. maar vaak ben het Lietse band die daar als eerste wil beginnen. Is dat zo? Ja. Maar die gaan een soort van meer Vrijheid of zo, onbeschaamdheid. ja. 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 En vind je dat noffelijk of net? Nou, noffelijk, dat is wel eens, het is wel confronterend, Ja. omdat ze heel direct binnen. Ja. En dan is het even schakelen, maar dat Ja. is... Maar als volwassenen zien daar beginnen te praten en dan niks hoe zeggen ze, dan viel het misschien ook wel van ja, ze zullen wel willen, maar ze door net. Of, Ja, maar daar had ik geen les van. ik had er nooit les van. Had je nooit les van? Nee? Nee, bijna net. Nee. Nee. Nee, dat is wat dat betreft is dat altijd wel... Nou, in het begin wel even, hè, maar dat went ik. Ja. Dus dat is wel een dingetje wat eigenlijk nou bij me hebt. Ja. Dus Oké, maar zo het is dat nou. integraal onderdeel van je leven. Ja, eigenlijk wel. Ja. Ja. Vind je het je mooi? Het is schitterend. Ja, hè? Schitterend. Dacht ik ook. Ja. We gaan even naar boven, dan Ja, gaan leuk. we nou volle mooie uitzicht. Ja, Kom hè? maar. Ja. Ja, leuk, ik ben benieuwd. Het is wat eigenlijk leuk. ook mooier dan Juster. Juster werd heel diezig, heel brotzig Ja. en weinig uitzicht. En- Waar dit ik met Juster? Nee, net zo bot. Ja, Nee, dat nee. is dan het voordeel van dat het wat waait, dan waait alles voort. Ja, en het is een volle helder. We konden juist hier, ja. het verste loon uit zien. Oh, en dat nou, heb ik nog nooit gezien. Nee. makkelijk. Oh, dus is hier echt tussenin, hè? Ja. Ja. Nee, maar ik kom van die kant bij de Noordzeekant Ja, de los. ik zit hier boven haast het uitzicht wel. Dan kun je precies zien wat en hoe. Ja. Hoe vaak maken we dit dan? Als nou die nog al? Dan neem ik een spotman mooi naar boven en die begint te klagen. Dat is natuurlijk wat. klaar, hè. We gingen juist een zwangere vrouw en die deed dat moeiteloos. Ja. Ik verwacht die verdwijnen niet zoals. Ja. Tje. Ja. Dat is het eiland. Hier bent je niet maar de auto Ja, we kwamen daar Ja. bij de Noordzee. Ja. Bij die, daar wil ik nog een boor aan hoor. Klopt, daar zit wat lietsere. Ja. Dat schijnt een afsluiter te wezen, zo nemen ze dat, wat het budget weekend krijgt. En ik kan me En vertellen, dit is, die functioneert niet meer. jawel, ik ga me vertellen litten dat het als volgt is. Die boord, om mijn verschillende tentakels is maar gas uit de boeien. Ja. Dan hebben we hier die twee piepjes. Dat is ik van een nam en daar boren ze ook, dus ze boren die ochtend en dus groen boren Is ze dat zo? ook. Ja, ja. En die treden, die lietseren, Ja. die schijnt ook nog te boren. En die treien, die komen bij elkaar. En dan gaat het mooi een grote leiding naar de Eemshaven. Daar helemaal in? En vanuit de Eemshaven wordt het zeg maar over het loon distribueerd. Dus hier op Ameland zeiden ze van, ze hebben het voor 1 cent de kuub bij je onder de groenwooi en Ja. voor 50 cent mag je het bij brom geven. Ja, maar zo werkt dat natuurlijk. Ja, hè. zeker. Ja. Maar goed, dat ding... En dat is skiën dan? Nee, daar, zie je, dat is kier. Ja, daar. Ja. Oh, daar. En Ja. wat is dat dan? Dat is vast loon. Oh, dit is Ja. echt... Oké. Zie je, we zitten hier, het rent een beetje de bocht. oors is maar Ja. deze hoeken. Ja. En dan ga je daar skiën. Dan kun je aan, als het donker wordt, heel goed die vuurtoer daar ik Ja, zien. feest, ja. En dan is dat waard en dat is vast Dat wal. is, ja, dat is Lauwe Zee. Ik Ik denk dat dat correct... ja, hast je verder kijken mooi dan? Ja, zeker. Kijk, dan Ja. kun je het aan goed zien. Ja. En dan moest even zien wat hol wordt luidt. Daar, die spitse toer. Dan kun je zelfs de 8 meter toer zien. Zie je dat? Oh ja, ja. Just Holwert, die spitse toer ja. en even rechts Ja. van haast die Ja. fjouwer komen. Dat is Ljouwert. Ja. Ik had er een keer bovenop zien en dan is het inderdaad Ameland ik lees en dat Ja. helder waar is. En dan, nou daar ergens luidt in geboorteplak. Dokkum. Ja. Dokkum. Ja toch? Ja, nee, dat is ik. Maar Dokkum had net zo'n hege toer die is hier Ja, was dat is net weer, want ik wie vroeger mijn scheid. Die kon dan de sleutel wel eens krijgen van de wettertour. Ja. En dan mochten we erop klimmen en dan Ja. konden we de eilanden zien. Ja? Ja. En ik, op Jonti dan zie je het altijd, dan kon je altijd de luchten wel zien van de Ja. Ja. En dit is volgens mij Ameland is 3 keer. En Brandaris van Skilge is Die is permanent.
En deze keer of 3 of 4 keer en dan slaat er 1 keer 3 over. keer volgens mij. Ja, dat is ook heel. En dat is 2 keer lopen zo. Is dat zo? Alweer, ja, dat is ik niet correct. Ja. En dat wist niemand bij natuurlijk altijd. Dat je Nee. best in de zin. Nee? Dat werd ik wel eens wat verteld. Ja. Maar de koers van al die wetten toer. Nou, dan koest het wat helder weer, dan koest het eigenlijk 4 jaar. Ja. Dus, maar dat was toch juist, ja, de 8 meter toer, die kist ik geen. Ja. Hey, schitterend, Jelle. Mooi, hè? Erg mooi, ja. Ja, heel dat vind mooi. ik. Wij, vorig hier zitten we op Vlieland, dat vonden we echt fantastisch. Ja. En toen zeiden we van nou, zo'n 12 plak rijden we nooit weer wat zo mooi is. Nee. Maar het is hier Toch. nou gewoon zo mooi. Ja, hè? Ja. Ja. Ja, daar zit wel leeg gewoon het water. Dat is prachtig. En is heel mooi dat getij, weet je wel. En dat viel natuurlijk heel mooi. Dat zeg maar per moment van de nacht, nou, dat in een soort van app-situatie kwam. Ja. En dat lag echt vlak voor de voeten, zeg maar. En dan kwamen de wetterletten weer op. Dus dat weer heel mooi. Vogelzek of zo. Ja, heel mooi. Ja, klopt. En je zit heen en je gaat oorzicht. Ja. Het is totaal andere beleving, maar Ja. echt prachtig. Dit wie vertelde Richard van de Friese Ja, ja, dit ja. wie toen hij begon, 24 juli of zo, wie dit alleen nog maar de zomervlakte. En dit is dus iedereen van de jaren ophegen en begroeid. ja? Gewoon alleen het door de natuur. Ja, ze doen helemaal niks, zei hij. Dit is echt een van de weinige gebieden van Nederland Ben ik u waar echt helemaal niks aan dienen werd. Nee. Nou, daar is ik trots op. Ja. Volgens mij, want zij vertelde er wel over Ja, de hinderreis. en dat kan ik me niet voorstellen. Ja. Dat is echt fantastisch. Echt Amelander en dan, ja. Ja, ik woon hier al 400 jaar zo. Ja. Weun. Ja, ja, mooi hè? Ja, mooi. Kom binnen. Ja, heel tenminste, mooi. ja, nou ja, we moeten in elk geval die spullen even kwijt. Ja, Dat was even ja. zo aan de boeten, hè? Maar Ah, ja. Nou, mooi. in elk geval even installeren. En neemt voor de rad zo mooi, dat is jammer. Wat moet ik meenemen? Nee, dan neemt Oh. voor de rad zo mooi. Zeg. Ja, mooi. Dit is echt mooi. Ja, goed hè? Ja. Ja. Dit is verleden niet rechts aan. Ja. Oké. Ja. Dus het is Ja. wel lekker warm hoor. Nou, nog wel. Ja, oh, wordt het koud? Nou, als je wel kachels mooi aan. Dus als we koud krijgen, dan Oké. doen we die om. Ja. Maar als het vannacht niet een gratis 14, 15 is, dan Ja. wil het hier ook wel aan, hè? Ja. Maar het is fantastisch. Hier een hoesje? Ja, ik Kunnen we wil dat nog even met Richard regelen? naar de keerpie. Oh, zo. Ja, Oh, nee. ja, dat dacht ik. Ja, Ja. en dat is die blauwe kist. Ja. Ja, heel mooi. Ja. Echt heel bijzonder, ja. Komt ze vaak op het wat of net? Ja, Was ik de- vind het mooi. Ja, hè? Ja. Je Ik zit, vind het mooi. wat was de koffie, thee, fris? Nou, hij is een beetje koffie, vind ik wel lekker. En nee, het wat is altijd mooi, vind ik. Dat is, Komt ze vaak? nou, te skellen. Ja. Dat vind ik altijd mooi. Ja. Maar vroeger dan zie je het, ik kom vanwege het dokkum, dan zie je het wat dichter bij een donkere. Nou, door die maar. Dit is de sterkste. Ja, nee, hartstikke leuk. Oké. En dat wie dan altijd, dan wie half dichterbij natuurlijk. En we hebben wel wat kennis hier op het Ameland. Ja. Dus dat wie altijd wel wat noffelijker voor u. Ja. En Schiermonnikoog ik wel. Ja, hè? Vlakbij. Ja. Maar nou, Op fietsje naar Lauwers oog van Noord-Dokkum? ja, ik wel. Ja. Maar nou wij in die snits en dan is Harlingen en ja, het is Schelling vind ik hartstikke mooi. Ja. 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 En voor dagjes of gisteren echt op vakantie net daar? Nou, meestal 4 nachtjes of zo, net Ja. op vakantie. Nee. Ja. Nee, dat gaan we nog nooit doen eigenlijk. Meestal gaan we naar het boeteland. Nee, ik zei het wel, nou Ja. toch wel eens op vakantie geweest. Ja, dat wel. Ja. Ja. Kijk, Ja, lekker. alsjeblieft. Was er wat in gaan? Was er wat in? Het zoeker. Ja, we moeten het hebben, maar Oh, nou, anders drink ik het zo. nee, we hadden wel, alleen ik weet nog net waar. Er zitten nog mensen in de regie waar al wat de voet erin god bad, dat die toch Ja, verteld dat- werden ja, weer, dat is- maar Zal ik je even helpen? ja, dat, Onderin of zo. dat is. Even kijken hoor. Dit is niet een zoeker. Ja, laat niet een zoeker. Daar rek net. En bovenin of zo. Nee, ik net. Ik drink het zo op. Ja, dan was ik voor het rechts slecht gebeurd. Ik zeg nou even trossiekje, hè? Nee, in de koelkast. Nou ja, misschien voor de logica. Ja, ik ben bang dat we hier geen zoeker halen, joh. ik ging zitten en ik... Maar dat kan dan maar zo wijzen dat Raas niet in komt op te brengen. nee, hoeft niet.
Nee? Nee, ik les het zeker wel. Ja? Jawel. Zo. Ja, heel bijzonder. Mooi plekje. Ja nou? Ja. En de reis erheen eigenlijk al. Ja? Dus wat dat betreft... kom je wel meestal trouwens? Nee. Je meisje direct nog komen? Nou, wat het mooie weet ik niet precies, maar zeg maar de auto gaat het sowieso al heel snel op voorbij Ja. buren en dan haast fietspaden. Maar die horen 2 kilometer verder ongeveer horen die op. Ja, zo. Dus dan haast al een wandelpad hierheen. Ja. Dus je ziet wel kuierders komen, Oké. maar fietsers en auto's net. Dus nou ja, die paar mensen die hier rond daarin, dat zijn net volle werden. Ja, op het strand misschien, ja. Ja, haast volgens mij nog zo'n strandexpress die hier bij de kustlong. Zeker wel, 2 jaar geleden hebben we op de Schelling, Ja? dat wie de Noordsvader. Dat is gewoon fietsen. Ja? En dan, nou ja, eerst door de dunen heen en ik op het strand fietsen dus. Ja. Nou, dat is fantastisch. Ja. Dat is echt heel mooi. Maar dan is het echt, hè, als het waait of zo, dan kun je zelf klos wezen natuurlijk. Ja. Want het waait dan 2 keer zo hard als in de bossen natuurlijk. Maar dat is een prachtig gebied is dat, Ja, hè? dat is echt heel mooi. Maar dat werkt helemaal bij het Drenkelingenhuisje of zo, weet ik het. Ja. Dat is echt een beetje dit idee dan Ja. op het einde. En dat is juist Ameland ik lezen volgens Ja. mij. Ja. Ja, dat is helemaal, toch? Ja, tv-thuis hè? Ja, nee, ik zit even te denken. Dat is de oorspunt van de Schelling. Ja. Dat is juist aan lezen. Nee, ja, de oorspunt, ja. Ja, Ja. ja. En dan klopt het. Ja, ja. Oorslaan wel een modderfiguur. Zitten al die Amelanders nog mooi te zien. Ja, En te dat voelt erin dat wij daar weer verkeerd Ja. zitten. Maar weet ik het haar. Ja. Nou, maar waar je er wel vannacht? Wat zei je? Wat maar waar je er wel vannacht? Weet ik niet. Nee. Ik kom hier eigenlijk een beetje zelf van, nou. Dat ik dacht van, nou, hoe maak ik me hierop voorbereiden, weet ik niet. Maar ik bedoel, ik let het maar op me aankomen. Ja. Dat die extra vraag, zo van, nou, hè, hoe bereid je je erop voor? Ja. Hoe kun je je hierop voorbereiden? Dat had ik nog nooit. Ja, ik had wel een jongen trouwens, hè, dat 24 mei. Ja. Nou, dat is een beetje dat idee natuurlijk. Ja. Maar dat je denkt van, nou ja, wat zit je te wachten? Ja, wij kennen elkaar via direct net, dus Nee. het is echt de vragen en het gesprek hoe dat gaat. Ja. Maar dat is echt het leuke ervan natuurlijk. Ja. Dat we elkaar net kennen. Ja, nee, dat Ja? is ook zo. Ja. Ja. En wat was de mooie nacht vinden? Wanneer je zo Monier naar huis staat, dan zei je van, nou, dat vond ik wel een goede nacht. Nou. Ja, qua gesprek of qua Ja, beleving? maakt mij nee. niet uit. Misschien had het wel helemaal geen zin om te praten. Ja, dat zou ik kennen. Ja. Dan mooie stiltes, hè? Ja. Dat ken ik. Ja. Ja. Nee, nou, ik vind het wel... ik vind het wel heel mooi om het waar, hè, de mooie de zinnen en dat ik hem opkom, sure. Ja. Dat soort dingen, dat vind ik altijd mooi. Ik ben een periode verleden in Italië, mijn vriend. Ja. Eigenlijk eens een keer hetzelfde een beetje ding. Ja. We hebben een gids, Monte Ciblini, weet je, volgens mij. En dat was een tocht. Dan moesten we door de bergen rennen. En dan was de bedoeling dat ergens op het hoogste punt, zeg maar, Ja. dat we maas om door de fjouwer, 4 of zo, weet je wel, een kwartier of fjouwer, dat weet ik niet, de zinnen opkomen zien. En dat was eigenlijk het mooiste Ja. van het hele gebied, hè. Ja. Dat zei die man dan. Ja. Nou, dat werkt wel zo. Dat is wel indrukwekkend. Ja. Maar die tocht erheen, hè, die is echt mooi. Dus ja, eigenlijk, dat is hier extra. Ik vind de tocht hierheen vind ik al mooi. En Ja. dat is, wat dat betreft, vind ik maar die eilanden altijd op een boord dan best wel voort. Ja. En dat is, of het nou hier is of op een Hoor-eiland. Ja. En zo vlakbij, dat is eigenlijk het mooiste. En, dus ik ben wel heel nieuwsgierig hoe het is om mannen de zin. Dat wordt het hoogtepunt. Ja, nou weet ik net, maar dat. Ja, dat ben wel. Ik vind het sowieso. Bijzonder, Sinds de ondergang en sinds de opkomst, Ja. eigenlijk de mooiste momenten van de Ja. dag altijd. Ik ben Scoselien
hebben we filmen sinds de opkomst op Skrok. Dat is bij Wommels. Dat is zo'n vogel natuurgebied. En daar zien we mooi als ik om 11 uur zien we daar te filmen. Als je opkomt, te zien. Ja. En dan wie een van die warme dagen, een week of 3 alleen of zo. Ik heb die wel zien laten, want ik hou het hier bij me. Even zien, hè? Telefoon. Ja. Oké. En dat weer zo prachtig. Dan stiert in een moorskiemen. En dan komt die zinnen op en dat is daar, dat luidt tussen Wommels en Jesterijn. En daar hebben ze een natuurgebied wat eigenlijk helemaal ingericht is vooral voor de graaidvogels. Dus die graaidvogels daar zo vol mogelijk horen, zeg maar. En er zitten de stikte dus ik van de skriers en dat ik zei, je nou zo vind ik hè. En dan komt maar die zinnen op. Even zien, ik hem zo. Jan Bensiman had het filmen, cameraman die hier waar is hij nou? Ja, Die daar onderin komt. Okay, ja, die zit bij op auto. Ja. En die had daar opnames van maken. Dat is een film in dit. Ja, Ja, foto's. nee, dit is echt filmen. Wacht even. Oh ja. Was net 11 minuten te zien. Ja, maar nou zijn mooi. en dit is dus net, dit is net filter of zo, dat we er al je kleurenfilter. Nee. Dit binnen echt, zij is het ja. licht allemaal. Dus, dat is echt zo fantastisch. En weet je van wie dit? Van een documentaire die komt maatje meer van omroep. Oké. Over het longenskip. Goh, je bent de eerste keer terug. Dus we maken een manier om een uur of 4 of zo. Want hij komt, als het licht is, als het helder is, Ja. dan komt hij daar ergens, komt die manier op. Dus als het goed is, kunnen we hem echt uit de zee komen. Ja. Ja, hè? Ja. Maar als het helder is, hè? Dat kan je net beloven natuurlijk. Nee, nou ja, daar hij kom komt- ik wel voor. Hij komt echt daar uit de zee waar je hem heen. Ja. En dan is het, uiteindelijk is het hoe heet dat? Ah, schitterend, hè? Ja, mooi hè? Ja, heel mooi. Ik heb zelfs ook een peer van, die ziet alleen in Julianendorp, dat is, dat is die koer. Ja. Hetzelfde, en de mooiste kleuren inderdaad, echt heel bijzonder. Hè. Daar heb ik nog nooit weg, jongen. En, maar uiteindelijk, dan is het, hij je eronder staan? Nou, Ja, hij gaat daar zijn daar ongeveer eronder, Ja. zitten we achter die duin. Dus als we hem ondergaan zien willen, dan maar we even nu de studio Ja, bij door, en hè? even daarheen. Ja. Ja, vind ik tenminste. Ja, nee. Doop is de baas, hè? Oh ja? Ja, tuurlijk. Huh? Tuurlijk. Als alles werd zo zin in, haast dat door. Nou ja. En werd er net zin in, haast door net. En Nou, dan, en dan komt er, als we daar op de duintop zitten gaan, dan is Jos prachtig Ja. ondergaan. En dan komt er daar ergens, ik denk ongeveer wat Schiemels eerst is, maar Ja, begint ja. voor u. Daar Oké. ergens moet hij weer opkomen. Oké. Ja. Ja. Ik zie steeds meer. Toevallig, daar had ze toen dit filmpje, wij verleden weekend wie dat volgens mij. Het grootste ontbijt van Friesland. Dat heb ik mist. Nou, dat wie bij een boer Ja. en dat wie dan Ja, van het kenning van de graaide. beide wilden wie dat. En dat Oh, wie ja. via de poys en dan Ja. wie dat uiteindelijk bij een boer, Martin de Jong, uit Baaien. Ja. Dat is nou echt fantastisch. Ja, hè? Ja, en dat weer assist in de zin in channel. Ja, maar niks. En uiteindelijk, hij zei ook van, dat is die melk of die soepen die je eraan haalt, die 2 cent gaat dan naar de weidevogels. Ja. De gruidevogels geven Ja. we dan in het Fries. Ja. En uiteindelijk, ik zei, dan moet ik ook nog eens een keer even heen, want hij zei, ja, dat is echt het mooiste steekje van Friesland. Dus, Ja. Ja. daar ben je er ook heel trots op natuurlijk. Maar dat liep mij ook. In Baaien. In Baaien. Dat luidt bij Weensum, toch? Ja. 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 Baaien. Ja, mooi plekje. En dan zit je morgens maar je al ontdekt. Nee, dat wie lunch, wie is dat? Dat Ja? wie zijkontbijt. Volgens mij wel. Of Ja, ik ben maar niet dat in wie de lunch en dat wie tussenin. En dat die mij alweer streekproducten dan Ja. en met van alles en nog wat. En daar zitten al je standjes en daar wie mensen die hier dan een prijs vragen en die konden daarop inschrijven en, Ja. en die konden daar wat winnen, zeg maar. Ja. En dan dienen ze 2 keer 250 mensen lunchen, dus 400 in Ja. totaal. Zeg maar. Ja. In het weiland. Dus een hele grote lange tafel met
Nee, met 250 zwollen, zeg maar. Ja. Bankjes, weet ik het. En dat wie, zelfs met mij niet, maar dat wie hartstikke mooi om te zien. En het waar weer echt fantastisch. En dus die van de band zien ze er van alles wat. En Ja. dus het wie, maar hij zei van ja, we hebben skietwies met de vogels hier. Ja. En de ene tekent de zo en de andere zo, maar hij weer Nou ja, die vogels is natuurlijk wel een beetje een issue worden. Ze staan gewoon in onze provincie. Nou? Maar eigenlijk ben die vogels, volgens mij gaat het eigenlijk uiteindelijk niet zozeer om die vogels, maar die vogels zijn een beetje symbool van Ruud landschap en hoe we daarmee omgaan. Ik heb een zwager, die woont in de Waarden, die is boer in de Waarden. En die is lieke botballus bij Longenskip en dat soort dingen. Die doet dat zijn best voor. Ja. En die zat ik wel helemaal flauw van al het gezeur van hoe die voelde altijd van je. Maar die hebben we hier net. Zo. En wij doen lieke bot is best, maar dat Longenskip. Ja. Maar die vogels die hadden natuurlijk vooral bij het Graidegebied. Maar het idee is volgens mij steeds een beetje van, maar zwaar dat goed gaat met die vogel, want dan houden we het Longenskip wat goed. Ja. Nou ja, dat wie nou hier ook weer. Ik vind het uiteindelijk best die vertellen die wel misschien hoe het gaat. Ja. Dus uiteindelijk is dat wel weer een spiegel, denk ik wel eens. Ja. En ik weet net, aan de waardkant, dat is heel belangrijk voor de voelsvak, maar die kant wat minder volgens mij. Er zitten daar, vertelde Richard mij, er zitten hier ongeveer deze hele hoeken, Ja? zei hij, zitten 24.000 vogels op het wat. En die voeren hier zeg maar, bij leegwater op het water. Die pikken, schelpen of schelpdieren en zo. En als het heegwater is, volgens mij is het nou heegwater, dan komen ze hier deze kwel erop. Ja? En dan gaan ze sliepen. Dus hun dag-nachtritme rent parallel zeg maar onder het getij. Ja. Dus zodra het heegwater is, gaan ze, en daarom sjossen ze ook net, want het schijnt dus hier stikvol te zitten met vogels, maar eigenlijk ben je alleen maar rond reizen. Okay. En als het wel leegwater is, dan beginnen ze weer. sjossen al je het water op en dan gaan ze er al je fretten. Maar alleen nog al op zo'n hoekje dus, zitten dus 24.000 van dat soort vogels. Ja. Ja, onvoorstelbaar. Ja. En dat is dan dit stukje. Ja. Ben je nou, had je het echt verrekend? Ben er ook meer vogels hier? Omdat je kan geen mensen. Ga ik net vrij, Nee, maar ik denk maar dat een belangrijke rol speelt. Ja. Ja. Want Liekes, daar ben ik wel eens op de Schelling dan aan het fietsen of zo. En dan is het onder de oostkant, dat is het volle rustiger. Ja. De westkant is uiteindelijk al je drokter, met de haven en weet ik het wat. Maar de orenkant, dat is volgens mij, en dan fietsen we daar wel eens, maar dat is echt ongriezelijk volle vogels. Ja. Ben er. Ja. Ja. En dat is mooier als in die drokke dwarpjes om erin dan? Nee, dat vind ik echt mooi. Ja? Ja, vind ik echt. Nee, maar daarom dacht ik van, misschien omdat je geen huisjes komt natuurlijk. Ja. Nee, het is bij al die eilanden toch zo? Behalve Vlieland natuurlijk, maar die Oereilanden, aan de oostkant is altijd stiller. Ja. Ja. Ja, of misschien wel zeggen dat ik zo, weet ik eigenlijk niet. Ja, want het dwarp ligt een beetje aan de westkant. Ja. En hier ligt het dwarp ook aan de westkant en op de Schelling ook. Ja, alleen in Vlieland net. Ja. Nee, dus dat is heel grif. Dit is wel een hele belangrijke gebieden van de natuur. Ja. Ik heb al les een verhaal van had die zeespiegel maar 2 centimeter stijgt of zo, of 4, ik weet niet precies wat, maar wat een verschil. iets waar wij dan net voor het zware noemen, Nee. tenminste nou gevoelsmatig. Dat kan al dus een enorme ecologische ramp wezen, want naast dus hele platen die dan net meer terugkomen te lezen, werd er dus al die vogels gewoon geen fretten meer hebben. Nee. En Zo weinig. Zijn zijn iets beetje verschil, Ja. of zijn iets beetje hecht verschil, maakt het een zo'n groot verschil. Ja, dat ken ik bij mij weer niet. Maar. Ja. En zo'n spiegel is dat dus inderdaad van wat wij doen. Dus die vogelstand of die dierenstand is inderdaad een ontzettende spiegel van wat wij doen. Ja. Maar ik denk aan de andere kant ook dat die beesten die kunnen zich ook beter aanpassen als dat wij dat kennen. Nou ja. Dat denk ik dan. Ja. Ik geloof dat is er onderzoek naar dingen, nou, bijvoorbeeld de lengte van snavels. Nou ja, de evolutie. Ik weet niet meer wat van, maar dat is nou al schijnlijk is hoe
10 of 20 hier. Ja. Ik weet het net meer wat vroeger laten weer, maar dat is nou zelfs dat hij zijn snavel is lopen past. Ja? Omdat hij dieper mat of zo. Ik weet Ja, het dat net is meer welke evolutie, vogel het denk is. ik dan, ja. Ja. Ja, dat gaat dus best snel. En je krijgt natuurlijk orenvogels. Dat zei Richard ik Ja, van Richard, hier, ja. ik weet de naam niet meer precies, ja, maar je zit nou al bij de orenvogels als dat het 24 hier links hier. Oh ja? Ja. En dat hoeft net misschien alleen nog klimaatverandering te wezen, maar daar zit sowieso voor in natuurlijk. Ja. Ja, gwozen, het steekt nog van de gwozen in Friesland. Ja. En die hiest 20, 30 hier ik net. Dat is ik heel goed niet. Nee, en ja, hier ik laatst ik, ijsvogel. Ja. Die is ik weer mijn comeback. En, Zilverreigers, Jost in hier een heel soort. ja, dat is ik nog maar en een de witte periode. reiger. Ja. En ja. Ja, hartstikke mooi, ja. Want wat zit er, wat zit er in de Fiat? Is dat action? Nee? Dat is. Ik denk dat skip. Ja? Want die hing nog net, ja, dat is jongen. Of nee? Maar ik weet net zeker. Ik pak het kiekertje. Hè? Ja. Maar sjouwt toch wel eens zijn in eerst hier Londen terug op ziek naar je... Nee, helemaal niet. Nee, hè? Maar net. Ik weet niet, hè? Oh, dat is geen skip. Nee? Nee. Nee. Ja, daarachter ligt wel een wettertoer. Ja. Daarachter stond wel. Ja. Net is hier nog wel boord achter, denk ik, toch? Weet ik niet. Zo zou je maar moeten zien? Ja, best. Mooi. Dan kun je een jas komen. Ja. Nou ja. Ik vind het wel heel mooi, hè? Goed, hè? Ja. Als je drone als jongen? Ja, ik zei je wat hen wegleggen, ja. Mooi dat. En die maken dan een mooie beeld. Wat is goed? Prachtig. Ja. Ja. Goed. Dus als je wist ik aan het volleyballen was of zo. Ja, ik denk, ik moet hem van die mooi nemen. Oh nee. Ik ben de kreeg van al. Er wordt hem weer volleyballen. Hé, je leest niet in het zoekenklant. Ja, dat hier kan langs jongen. Oh ja? Ja. Ik ben stiekem naar binnen gegooid. Heb ik dat helemaal mis? Dat ga ik helemaal net zien, joh. Nee? Nee. Ach, wat een klungel ben ik. Nee, ik volleybal zelf ik. Ja, wat En, ook, is dat zeg? En dus ik denk, ik snij even de bal mooi van de club. Dan, Oh, zo. Waar spelen ze dan? bij DSVS in Dranriep. Oh. Ja, dat is Dranriep, mijn naam, Massum, zo'n fusieclub. Ja. En wij spelen in het Dwarpencompetitie. Dat is een soort van wilde competitie in Noord-Friesland. En waar je Dwarpen, die had zo'n competitie, opzet zelf. Om net al je van dit soort mensen dan zeker weer op van die 40-plussers. Die het dan nog leuk vinden. En, maar maakt geen zin om al die Nevobo-regels te volgen. Ja, zo ja. En dan spelen we zo'n sets. En elke set telt. Ja. En we hebben Ja, drie... Hij is altijd een winnaar. ja, en als het 6 en 8 is, is die zonder set ook nog van belang. Ja, weet je wel, want oké. die werd wel mooi telt in Ja. dinges. En ik geloof dat wij drie pools hadden. Ja, wij zitten in de heegste pool en zo ballen wij alle weken nog. Ja, maar dat wist je ook wel eens op de Amelon West? Met het toernooi? Dat klein vaarwatertoernooi, hadden we alles dingen. Ja, Ja. beachvolleybal. Ja, daar werk ik wel eens niet. Ja, hè? Op beach, ja, jazz meer volgens mij. Ja, maar er zijn verschillende van die toernooien volgens mij. Dus ik Ja, weet net dat dat wie net op strand. die van u is weer wel op het strand. Oh, dat wie bij, dit weer bij de camping, bij Klein Vaarwater. Ja. Wat is het, ja. Dat dit dan alleen nog maar zo wie, hè? En ze hut dat is omgegroeid. Ja. Ja, mooi. Maar goed, dus dat zelfs ik nog wel aardig spelen dus. Ja. Tja, ik speel hier nog. Ja, oh, ja. En ik speel op het hoogste niveau voor de wapencompetitie. Ja. Nee, ik ben
Als puber bij Kirsten misschien wel Triumphera in Kolm Ja, gaan spelen. Triumphera, ja. Is dat zo? Ja, ik ben correct wat jonger dan jij. Dat ben correct over de 50 toch? Ja. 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 Ik ben 46. Dus toen stel. Ik ga nog mooi maken, zeg maar, dat de DVC in Dokkum nog wel de tardie. Ja. Maar toen wist het er al wat, denk ik. En ik zit bij Triumphera Ja, Triumphera, ja. Dat, in Kolm. En wij speelden toen. Uw eerste speler toen op een gegeven moment had 1 of 2 jaar derde divisie spelen volgens mij. Ja. Maar dat ga ik nooit halen. Oké. Want ik wie 15, 16 en Ja, op wie, 18 dan ben ik uit Kolm weggegaan. Ja, ja. En toen heb ik hier net meer volleybald en de laatste jaren dus Ja. weer wat. En Triumphera, daar heb ik nog wat zien spelen. Ja, hè? Jawel. Ja. Jawel. Dat, ja, weer mooi omdat het vlakbij weer natuurlijk. Maar- En ja, die jongens die kwamen ik wel in Dokkum. Ja. En dan die ene woorden. Dat heb ik me later wel eens gerealiseerd. Of afvregen van wie dat nou heel bijzonder die periode dat in Dokkum dus DVC hiest. Toen hiest bij ons Triumphera wat op een gegeven moment redelijk mooi die. Hiest in Doezum hiest dan. Doezum, wie zo'n ja. dorp werd ik heel Grote volleybal. gast, Er was een Doezum, soort ja. van. Er waren een heel soort volleybal in die. Ja, of ja. zo. En dan volle meer dan nou. Ja, dat weet ik niet. Ja. Tekst net? Nou, vroeger hingen wij, ja, vroeger. In Snitzik is Ja, ik aan een dat soort was dat rustig, kroegenteams. Hè? Ja. En dat is ook wat minder worden. Ja. Maar alle kroegen hielden zijn eigen team. Ja, Sabines Kannenklap is uiteindelijk ook Ja, begonnen. ja. En dat is het laatste stukje van mijn volleybalcarrière dan. Ja. Doe dat nog of helemaal niet meer? Oh nee, wij volleyballen niet meer, hè? Nee? Nee. Alleen nog maar onder tap zitten? Nou, zeker. Nee, we hebben sinds Per Jelien zijn van we volleyballen niet meer. Nee. En we zijn nu niet meer volleybalvereniging, de Scannerklappers, maar we zijn Herensociëteit. Dat bedoel ik, onder tap zitten dus. Ja, nou nee, maar dat hebben we leuke dingen. Oh ja, maar heb ik serieuze discussies? Ja, nou, oude en sneur hebben we nog de sloepentocht. Ja? Honden door alle jaren. Ja. We gaan alle jaren een weekend voort. Ja? En liggen die allemaal landschappen. Hè? Mooi hè? En we hebben dan om een 6 weken of zo hebben we dan een beetje een nieuwe activiteit. En dat Ja. kan biljarten wezen en dat kan darten en Ja. dat kan ja weet ik het wel, dat van alles wezen. Dat is Keert wel hebben ze lezen, Ja? een weekend erbij. Ja. Maar Zullen we die kant op wat opbrengen? maar dan En dat ben alle al je... jaren dan komt er een nieuwe commissie zeg maar. Ja? Mijn 4 of 5 jongens die moeten dan weer wat verzinnen. Ja. Om de volle tijd en dan in september altijd een weekend voort. En hoe groot is die sociëteit? Volgens mij hebben we 28 leden. Maar dat Echt weet ik, ja, ongeveer. Ja, zeker. Ja, dat is ja, meer is dan het volleybal. Ja. Ja. Nee, hartstikke leuk. Wie altijd gezellig. Maar dat is het altijd al geweest. Een mooi ploegje bijna, een mooie vriend bijna, een Ja. mooie vriend. En uiteindelijk is dat een kwestie van nou ja, trots zetten. En dat is nou de Herensociëteit, ja. En ben je bewust op hold met volleybal? Nou, ik wil eigenlijk al wat jij erop houden. Ja? Ja, ja. Ik heb altijd het idee van de holle die wel, maar het lichaam nog meer. Mm. Dus dat die eigenlijk altijd mijn... dus ik dacht van nou, ik wil eigenlijk wel wat minder. Ja. En uiteindelijk is dat wat... Ja, de wat letterkamers ook eigenlijk zelfs hoe. Ja, hè? Dan was je eigenlijk omlullen let om nog wat langer te Ja, beginnen. eigenlijk wel, ja. Ja. Maar goed, dat is dan meer zo van omdat je bent niet meer baas voor de bal, zeg maar. Nee, maar... Ja? Dat is dus het... Nee, dat snap ik net. Want Nee? dat is toch... dat had je altijd had je hoor. op zo'n... Ja, oké. Dus daar hellen die niveau nog meer, dat is logisch. Nee. Maar ik is er net vast aan, ik neem maar kroegteam, met 12 vingers in een neus, dat op techniek en nog heel makkelijk. Nou, dat... Het is toch gewoon leuk? Of vind je het Ja, dan? nee, maar ik vond op een gegeven moment vond ik het echt niet meer leuk. Omdat, nee. Omdat hij zelf in het paard zit? Ja, ik denk het. Ja, hè? Ja, maar net vervelend of Maar zo. als dat, nee, oké, maar als dat minder goed is,
Maar als Als dan- zelf was, best nog altijd 3 keer beter dan de rest van het Nou, team. weet ik niet dat dat zo is, maar als Tinks als Saheeg springt en dan springt met Saheeg Ja. en dan kiest net bij die bal en dan, Nee. ja, dan viel hij ook lullig. Dus, Ja. dus dat is het ook wel een beetje, denk ik. Oké, maar dat is net gewoon overheen Ja, de stapel nou, zeggen van ja, maar ik doe het uiteindelijk. Dat dik dus al. Ja, Dus, ja. Ja. Maar goed, ja, wat dat betreft is het een kwestie van langzaam accepteren, denk ik. Maar ik heb het ook nooit mist. nee? Nee. Ik mis het ook net. Nee. Had er nou, de 16 bal lezen, dan had je net een eigen om Nee, dat, alleen maar vast te pakken of nee, dat zei de helemaal niks meer. Nee, Nee, hè? nee, nee. Is dat net vreemd? Nee, van de jongen wie er nog een vriend van mij die zei, zullen we even fietsen, even een blokje fietsen. Ja. Nou, wij fietsen dan, Ja. zien we er, Ja. nou, dan denk ik van ja, ik wil zin aan houden. Hm. Dus dat had ik de laatste tijd wel wat meer. Dat ik denk van, nou, dat vind ik wel lekker, Omdat het, makkelijker is. en misschien in die zin iets nice is. Iets wat Ja. met net die uittakeling feels. Nee, misschien ook wel, ja, dan kist dus even zeggen van nou, ik blijf erachter heen of zo. Ja, Ja, ja. ik weet het net. Ja. Misschien, ja, ik weet het net. Zou dat een maatje hem kind mij dat ze het echt van mij verwachten. Zo bedoel. Daar stou Dat ze van mij verwachten dat Ja. ik altijd dat wel makkelijk ken. en dat is dat een vervelend gevoel vindt? Dat Nee, je zegt van dat ik dat net wel ken. Zo. Ja. Ja, dat vind ik vervelend, maar Hm. dat is eigenlijk echt de acceptatie van jezelf, denk ik. Ja. Nou? Nee, maar ik snap net precies wat ik bedoel. Ik bedoel, Nou, dat is de kleer maar best. Ja? Met dat volleybal. En dat zei ze van nou, ik ken net meer doen Nee? wat mijn hartjes wil Nee? en het lichaam niet meer. Nee? Dus nou ja, ik ben er wel klaar mee. Maar dat dan de oren zei van nou, hier nog maar even terug. Ja. En het valt wel wat mij. Ja. En dat je het dan daarom doen. Dat had dus eigenlijk al een kostje dingen. Nou ja, uiteindelijk wel. Ja. Zo. Ja. Maar ik is het ook omkeren in de zin van dat omdat het feelt dat mensen eigenlijk vrij verwachten dat het toch wel droog in blijft en dat het wel makkelijk doorst. Dat vervelend is en ook dat gevoel erin wijzen zo dat het dan lekker tropballen kennen hier. Nou, zo. Nou, dat weet ik niet. Dat zou ik maar kennen. Ja, dat weet ik eigenlijk niet. Nee. Nee. Maar ik hier wel, wij hadden vroeger ook 2 teams. Hier met de eerste en de tweede. Ja. En ik speelde dan in het eerste en ik zei nou, ik wil eigenlijk wel in het tweede spelen. Ja. Dat liep me. Nou, ja, maar dat mocht dan net. Want nee, dan misten ze mij bij het eerste. Ja. Ja. En, Ja. en er kwam er ook wel, dat verwisselde ik steeds natuurlijk. Want Olaf die er dan wel bij en dan kwam die erbij en dan ik altijd wel. Nou ja, wel spelers die hebben altijd wel aardig op niveau spelen. Nou, dan moet je weer voort en dan kwamen we dan weer in bij en dan zeiden nou, begin dan maar even terug. Ja, dat gong ik wel vaak, ja. Maar ik wil eigenlijk zelf wel wat de andere kant uit en dan bleef het toch nog. Ja. Ja, ik denk dat dat je dan een beetje jezelf onder het vechten bent, ja. Of vechten is het net. En dan beslist op een gegeven moment van ik hou er helemaal mee op. En dat viel dan ook als opluchting? Of Nee, maar op een gegeven moment is het klim. Nee, maar ik had er geen spijt van. Zo. Maar dat is krek als. Ik ben uit Italië gewoon. Ik zeg van dat ik dacht van nou, ik ben hier wel klaar. Ja. En ik wil eigenlijk. Ik wil eigenlijk net dat ze me voor het sturen. Ik wil eigenlijk zelfs de beslissing nemen om voor te gaan. Ja. Dus dat vind ik ook altijd wel prettig. Dat Dus eigenlijk had dat in Italië beter dingen dan bij de Skarneklappers. Nou ja, nou is dat eigenlijk niveau. wat te lang hing je bleun. Ja, maar daar is het niveau natuurlijk wel wat hè. Dat is, Nee, maar daar had heel bewust zijn van ja. dat die uittakeling begint. Nou, ik zeg om je heen ik wel wat mensen in Italië die dan die wieden echt gauw dus even een daar wat meer thuis. Ja. Hè? En die mochten wat eerder van de training houden. En nou, daar heb ik altijd wat een hekel aan. Ja. Ik dacht van ik wil net ik ben net meer of minder als een oor. Zeg, we maken hetzelfde dan. Ja. Hè? Zo, het is Maar waarom mocht zij eerder? nou, omdat ik wel leeftijd of zo. Hè? Nou, om je heen winnen wel wat mensen. Ja. Die hadden daar wat moeite mee, die moesten wat meer rust hebben en weet ik het wat. Ja.
En uiteindelijk dacht ik van, dat viel ik mij net, zo denk maar. Voordat het verval inzet. Ja, dan nou zo. wordt het uitwijzen. Ja. Ja, en 33 is ik... Wist je een trein? ja, ik ben 33, dus dat wie ik En een beetje... dat wie voor Atlanta of na Atlanta? Dat wie Atlanta. Nee, maar Ja, dat is de stukken liggen dit opgeholpen, maar Atlanta en Italië weer hetzelfde moment. Ja, Oké, dezelfde simmer, Oké. volgens mij. Ja, Ja. zo is het niet op. Ja. Ja. Dus toen wie het Nederlands team gebeurd en wie Italië gebeurd. Ja. En toen had je nog even, wat weer Amersfoort, Apeldoorn? Nee, Apeldoorn. Iets Ja. om daar. Oh ja. Ben ik en hier als speler. Ja. Nou, dat was wel mooi, want Paul van Sliedrecht, wie dan de trainer van ons vroeger in Snits. Ja. En die had Snits grut maken steeds maar. Ja. Net alleen nog, maar weer heel belangrijk erin. Ja. En toen wie Paul die is letter naar Apeldoorn ging en die had de terrek een beetje op een rail zetten. Ja. En die vregen mij toen van nou, kiest je mooi spelen? Ja. En dan meest zo vaak komen, of zo weinig komen als het worst. Ja. Nou, dat wie dan ongeveer 2 keer in de week. Ja. Dus dat wil een mooi, heel wat Ja. oors natuurlijk. Ja. En toen zei hij van ja, ik vreeg je wel een spelerskaart van die jongen. Ja. En vies dat wel goed? Ja. Ja, ik zei het prima. Ja. Dus dat wie ik vlak van dat die competitie beginnen zo, toen wie er ik ben middenman. Ja. En die middenman die brutst in pink. Ja. Dus ik moest eigenlijk gelijk nog een keer onder bak. Ja. En dat was eigenlijk net de bedoeling, hè. Maar uiteindelijk is dat zagong en dat is wel prima verder. En het jaar erop, toen wou ik eigenlijk ophouden. En toen wie het zei dat hij de trainer moest sturen. Ja. En toen vroeg hij mij van, was toch een jelle hier trainer Ja. worden hier bij Ja. Piet Zomers. Ja. En dat was eigenlijk een beetje, ja, zo van, ja dat was tot in januari, want daarna kwam Toon Gerbrands. Ja. Nou ja, ik zei dat moet ik ook bezieken, want voor hetzelfde vind ik het hartstikke leuk om trainer te worden. Ja. En dat vond ik toen ook net leuk. Daar wist gauw achter of Ja, ik net? ben helemaal klaar, Geen denk ik, mij alles. Ik weet het niet. Ja, hè? Ja, Ja. ik weet het altijd zo wie, maar ik voel al, ja, Maar best op dat meer moment op bleef... gevoel. Ik doe altijd wel een soort dingen op gevoel en wat intuïtie en Ja. ja, zo van nou ja, dat... Maar best op dat moment bleef als dat dan toch nog bezocht had en dat Ja. je dan wist hoe het is? Nou, ja, ik hier de papieren wel, hè, Ja. dus dat wie dat het probleem had. Maar om nou te, ja, ik denk misschien moet ik eerst wat meer afstand nemen. Ja. En ja, daar haast altijd de kwarte broek aan hoor. Ja. En nou zit het op de kant. Eigenlijk Hè, niet- de zit ja. nou aan de andere kant van de line. Wie dat de vlucht dan? Nou, dat weet ik niet. Ik dacht Nee? van misschien moet ik eerst wat meer afstand nemen. Ja. Dat ik wat, hè, want dat had ik nog wel eens, als ik iets uitlezen moet. Dat ik iets uitlezen moet wat voor mij heel gewoon is. Ja. Ja. En dan beziek je dat wat simpel neer te zetten, zeg Ja. maar. En, En dan snappen die cirkels het net. nou, nee, die sukkels, daar zei je net. Maar dat denk ik Want wel. ik, ja, nee, echt niet. Maar Nee, maar er zit dat gevoel is Ja. het. Van waarom nou, pakken zij dat net nee, op? dat is de Wat voor mij uitdaging. zo normaal is. Nee, maar dat is de uitdaging natuurlijk. Ja? Zo van, ik maak... Zit dat op? Ja, lekker. En dat is de uitdaging om dat wel te kennen. Ja. No? Ja. En nee, dat is absoluut, ik vind dat net geen sukkels, absoluut net. Maar dat slagen Maar die... hoe kan ik nou iets uitlezen wat voor mij zo gewoon is? Ja. Hoe moet ik nou... ja, ja, ik zei ook al, die blokkeren, dat doe je maar de voeten. Ja. En dan serieus me altijd al, van ja, is dat zo? Ja. Nou, dan zeg ik ja. Begin bij de voeten. Maar hoe doe je dat, blokkeren met de voeten? Nou, je moet eerst naar de bal daar. Het is voor mij namelijk, ik vind blokkeren, ik ben middenman. Ja, oké. En net een Nou, goeie dan was het leren. ik ben net een goede blokkeerder, want Ja. ik zit altijd, nou vooral maar die voeten te halen als je inderdaad. Oh ja? Ja. Want dat aansluiten en naar die ochtend omheen, daar heb ik het moeite mee. Dus ik
Maar ze kon in conditie werken. Samen uit te springen. Oké, en dat? Nee, maar dat staat. Ja, maar dat nog steeds ik denk. Ja. Dus vroeger. En, je moet snel denken. Ja. En wat is snel denken? Dat is maar je voetenritme. Ja. Als je piep paf poef Ja. denken, Ja. dan doe je ook piep paf poef. Ja. Maar als je piep paf poef denken, Dan dan doe je voet dat ook. Ja. Ja. En dat is iets, ja, dat mij op een gegeven moment. Maar dat is een soort van explosieve ja, dat is tijd hier, die in Holle ja. vinden maast. Ja, een keer langzaam denken en een keer snel denken. Dus dat was er helemaal niet voor, dat is maar in Holle. Nou ja, uiteindelijk komt het er op wel. Ja. Ja. Maar hoe probeert ze dat dan uit te leggen? Ja, dat is, nou ja, en dan vaak is dat zonder bal. Ja. Hè? Want met een bal heb je vaak ouwliering natuurlijk, dus het is eerst muziek je om dan te leren om snel te bewegen. Ja. En dan dat die beweging dat het erin zit. Ja. En dan komt de bal erbij. Ja. Nou ja, en dan is het vaak van de Mayak naar Sjen, hè, waar je die bal heen. Ja. Dus het is heel gecompliceerd. En dan kan het eerst anders van slaat hem die hoek in of die hoek in. Ja. En ja, dus het is op een gegeven moment is dat voor mij gewoon worden. Ja. Omdat ik het een soort dien heb en een soort traint. Ik zonder bal. En dan is het uiteindelijk... Sjosto, dat is gewoon nieuwsgierig. Ja. Sjosto, de setup komt van de andere kant. Sjosto dan alleen naar de bal en gaat in lichaam automatisch en die sluit om bij eventuele boetenaanvaller van het blok? Of Sjosto eerst naar wedstrijd in Fortendel 6 en springt snel? Nee, ik zie net bij mijn voeten. Sjosto nooit naar de Forten? Nee. Nee, oké. Nee, dat is het gevoel. Dat Maar automatisme zit er al zo in dat ze nooit bang bent dat ze hem op een voet. nee, maar dat heb ik wel. Ik heb ook ouders even niet op de voeten staan en andersom. Maar ik bedoel dat ik hier wat dat betreft wel. Nou, ik heb nooit probleem met de enkels en met de knippels net als zo. Dus dat wie wel een heel groot voordeel vond ik Nooit door de altijd. enkel in de klap? Nou, één keer. Ja. Ik ben 6 maanden uit geweest. Toen ging ik alles stikken. Maar... Dat gebeurt toch iedereen een keer? Nou, Nee, maar ik sprong op een scheidsrechterstoel. Oh ja? Dat wie in 84. Ja? De EK wie in Nederland. Dus is bij... Nou, dat zie ik ook bij Snits, Animo? bij Animo. En dan wie het uiteindelijk een kwestie van de laatste stukje van de competitie wil afdoen. En dan wie het laatste stukje van de competitie, dan wie het Nederlands team, ging nog meespelen met de eerste 4 of 6 competitie. Een naai-competitie met het Nederlands team. En als het Nederlands team tegen Animo spelen moest, dan mochten wij met Animo meespelen. Ja. En mocht het Nederlands team met Jim Martinez spelen of zo, Brother Martinez, dan die de Brother Martinez zo, en dan mochten wij met het Nederlands team. Zo. Nou, dat was hartstikke mooi. Dus op dat moment kwam ik een beetje wat in beeld, ik met het Nederlands team. Ja. En dat zie ik al, maar zo van nou, dat wie eigenlijk wel op zo'n moment, nou, ik kan wel een plakje omheen. Ja. En toen sprong ik eigenlijk op een scheidsrechterstoel. In een bloksituatie? Dat is... Nee, onvallen. Oké. Toen stiek ik nog op een Maar boetenkant. dan heb ik gezegd, als Nee, ik stiek op een boetenkant. Nee, ik weer onval. Als boetenaanvaller? Ja, en ik kreeg een slechte stup en die ging helemaal naar boetenta. Ja. Dus ik sprong eigenlijk samen een beetje naar boetenta en ik kom te laan op die scheidsrechterstoel. Nou, en dan wil je alles stikken. Ja? Dus toen ben ik jongens naar het VU in Amsterdam. Of scheenbeen? Of... Nee, de enkelbaan. Ja. Alles wie stik. Dus daar is wat nijs in zetten. Nou, en toen ben ik dat had vrij lang door, hè. En jij hier voordat ik eigenlijk weer echt ontspelen weer. Bang best? Nee, nou in het begin natuurlijk is het wel angst. Ja. Dan kreeg ik wat verkeerd behandeld. Ja.
wat te gauw, zeg maar, en wat een brees om. En nou, beziek je het maar. En die enkel die werden steeds dikker en dikker. En uiteindelijk ben ik weer, nou wat weet, na een man of 3. Toen kwam ik weer bij een arts en die zei van nou, dit komt niet goed, je moet weer opnieuw in het gips. Ja. Nou, ik denk ja, dat ken ik, maar... Ja. Dus ben ik weer even een tijdje in gips geweest en toen uiteindelijk ben ik dan revalideerd op Papendal. Dat was wat intensiever al hier. En toen is de goede kant op, jong. Maar... dat is eigenlijk die enige enkel ellende in elk geval weg. Ja, enkel. Maar verder als ging er het ongelukken hoor? Nee. Behalve dat op een gegeven moment de slijtage... Nou, meniscus, maar de meniscus had wie in Italië. Het laatste seizoen zo'n beetje. Dat is gewoon overbelasting? Nee, wie meniscus, wie een stukje had eruit halen en 2 weken later speel ik weer. Oh ja? Ja, dus dat is samen geleerd. En dat wie in het Olympisch Rijk, dus dat wie ook wel spannend even. Ja. En ja, en het schouder wat gesloten, maar voor de rest gaat alles ook goed. Ja. Ja, mooi hoor. Ja, dat vind ik eigenlijk heel knap. Ja, vind ik ook. Ja. Ook om je heen show, dan denk ik van... Schouders en knibbels, er is een volleyballer die er ongeschonden doorheen komt. Nee, en wat dat betreft, ik had de knibbels van die huid, zeg ik altijd, maar die... Want? Nou, die had ik nooit, die is ook sterk. Mijn man die had hele zwakke knibbels. Ja. Maar ik, een beetje bonkig denk ik, en, maar daar heb ik weinig les van al, ja. Want hoeveel sprongen maken ze ook gemiddeld per wedstrijd? Nou, dat weet ik niet. Als middelvaller en hoofdblokkeerder, dan ga je per rally springen. Ik weet het net, hoeveel, we gaan wel... 3 keer per punt ongeveer, denk ik? Nou ja, als je bij de onval springt het altijd, want dan springt het altijd voor de setup uit. Ja. Dus de mag springen, als de bal nog kruist, ja of nee. Ja. Met blokken springt het ook altijd. Want dan springt het ook mooi uit de onval door de boek. Ja, dan maakt en in eigen man op midden, maar dan maakt het ook op links en op rechts. Dus dan springt het zeker 3 keer per punt. Volgens mij... En dat is dan een gemiddelde set. Dat wie toen bij hem nog tot 15? Dat wie doe, 15 jaar. Volgens mij 400 keer of zo. Per wedstrijd? Ja, hielden ze dan horen. En daar train je dan ook op. Ja. En dat maar is uiteindelijk... die knippels die hadden dus 400 keer per wedstrijd. Ja, dat kun je me net vertellen hoeveel wedstrijden. Of training. Training meer dan wedstrijden. Oké. Denk ik. Ja. En dat is een jaar of 10 jaar lang, 300 dagen per jaar. Ja. Ik heb het niet eens uitrekening, maar dat zijn dus duizenden sprongen. Ja. 10.000 sprongen. Ja, dus dat is ook zo. Maar dat is eigenlijk, ja, dat is je ding dan. Maar het is toch gewoon wonder dat... daar heb ik nooit doen uitgedacht. Nee, maar het is toch wonder dat ze zo uitkamer is dan? Ja, nee, absoluut. Ja. Absoluut. Ja, nee, daar ben ik schiet wies mee. Want ik zeg aan je heen, ik wel, Peter Blanger, dat ben je altijd uw voorbeeld, hè. Zeg van nou, die ken dan... Die hier dan altijd pijnstillers dit en die ziet op een gegeven moment wie die hard verslaafd. Zo van nou, zo volle pintjes zie je hier al. Maar die weer spelverdeler, die hoorden niet eens van te springen. Nee, maar die moest wel een soort rennen natuurlijk en die heeft zijn eigen ding. Ja, dat is, het is ook tof wordt natuurlijk. Dus het is ik zeg van ja, het is 100 punten of net. Hè? Ik zeg ook altijd, je bent ook net een beetje zwanger, dus je doet of je dat net. Ja. En dat is, maar bij ik ga dat nooit later nog eens een keer waarom jij het of lezen, maar kan zijn jongen dan nou nog normaal terug het leven of had hij echt alles? Die had op een gegeven moment, dan kom je direct, volgens mij kwam hij, ja mooi. Op een gegeven moment kwamen we direct achter, zo van nou, dit lijkt wel een soort verslaving. Zo van, en dat kan ik wel weer opbouwen. Dus dat wie meer bewustwording van hemzelf. Het medicijngebruik is maar het zien. Nou, zo van, het is haast een soort met automatisme, ja. Maar aan de andere kant is het ja, topsport is ik net altijd even zoen natuurlijk, hè. Nee. En dan, maar het is ook een soort verslaving weer. Zo van, als de een paar dagen net niks dienen heeft of zo, dan viel je ook ellendig. Ja. Dus dat is ook altijd zo nu weer. Ja. Dus aan de ene kant zeg je van, oh, ik maar eens even wat meer rust en als er dan rust is, dan moet je graag weer beginnen. Ja. Dus ik zei het is ik wel eens een strijder altijd. En dat wist ik heel gauw kwijt als het opgehouden met volleybal? Die kriebel van ik maak eigenlijk wat van. Nou, maar dat is ook misschien wel
een mindset. Hè? Zo van nou, dan knap ik of zo, ik weet het niet. Maar ik denk dat dat echt wel, dat het bewust, dat is bewustwording denk ik van. Je hebt van dit naar dit. Ja, maar dat, ja. Ja, ik weet het niet. Ik had er nooit zo vlot moeite mee. Maar het is net kriebelen op een gegeven moment toen het opgeholpen is, als dacht van god, nee. er is iets in mijn leven wat... Nee, dat ik doe net meer. Hè? Nee? Nee. Ik denk dat ik wel klaar maar wie. Ja. Ja, en dat is... ja. En kun je het gevoel nog oproepen, zeg maar die kriebel die toen hier in je leven, of hoe maar die nou goed in je leven toen onvielde, is dat een herinnering die Positief. best wel prettig is om Ja. Nee, maar dat zei ik, ik vind het, ik zou het zo roerd van, het hele circus. Ja, hè? Ja, absoluut, absoluut. Het hele circus, want met alles erop en eronder, want dat weer, ja, fantastisch. Ja. Maar het is op een gegeven moment is dat een soort bochtje die je neemt. Ik zeg van nou, dit is en dan gaan we de andere kant uit. Ja. En Oké, maar als je eens een keer achterom naar de hegere kant van het bochtje? Nou, dat is ik heb het natuurlijk ook wel een beetje troffen, hè? Ja. Want op een gegeven moment, ik ben heel, ik ben vrij betierd, zeg maar. Even hè, trouwens. Voor hetzelfde stuk een bekende in. Ja, maar dat is zo. Ken je ook mensen die daar zielen? Ja. Nou, ik weet net ook, die herken ik net, ja. Maar ik weet dat Joop Alve, die gaat toevallig die gaat naar de Oostzee daar. Op dit moment? Ja, joh, het is mooi. Dus het kan wijzen dat we daar op dit moment Joop Alberdag zielen. Ja, dat weet ik niet. Maar hij zou van Vlieland zou er nog in oppikken. Ja? En dan zou er naar je station, hoe mooi hè? Ja, geweldig. En dan zou er, bliksem. Nou ja. Dus stel je de natuur de Ja. beschadiging. Ja. Dat is dat. Maar het zou wel mooi zijn als hij dus nou Joop Alberdag vaart. Nou ja, dat Steen een keer met hij. Ja, nee, maar ik zou het je net vertellen, maar hij heeft me juist of jij juist bellen. Ja? Dat hij dat van plan weer. Hij zou met 2 jongens, hij zou uit hielpen wij, zou er naar Vlieland en dan zou er in oppikken en dan zou er 3 dagen die kant uit, dus weet ik het. En dat is zijn eigen skip? Hij doet En dat dan vaker? Ja, nou, en dan bleef er 3 mannen of zo. Ja. Dan liet hij bleef er 3 mannen of hij liet het schip er lezen en dan gaat er weer even waarom, maar hij had het wel eens vaker gedaan. Ja, hè? Ik wil naar, hoe heet het, naar Londen toen, maar die Olympische Spelen is er geweest. Ja. Had de boot er ook een schopkadel in. Ja. En hij had er wel, ja, hij is ook wel eens eerder naar En je bent nooit als Stockholm geweest of zo. als oud nieuwtje, 96 maten met elkaar op zo'n zielschip te varen. Ja, op zien. Dus, Ja? ja, dat we de eerste keer dat we een reunie hadden, Ja. dat we in Hendel hielpen Ja. en dat we dan... Een 96 reunie, zeg maar? Ja. Ja, oké. En we hebben op zien boord en een slagje te varen geweest. Ja. En Maar Old Soldiers. ja, de Old Soldiers, ja. En later hebben we dan hebben we nog wel eens een keer die reunie in Londen hebben we doen. Ja, dat we dan in het Olympische hier van Londen. Wat een tol, weet ik dat toch? Ja. En doe ja, dat is ook wel grappig. Hij zei, ik ging er maar de boot in, hè. En ik lees hem daar een paar maanden del. Ja. En nou, ik zei, dan kom ik eens even del. Ja. Nou, dan gaan we Ja. even zien. Ja. En van die kwamen we door. En toen zei hij van, nou, wat zou het leuk wezen als de 11 niet komen kan. Ja. En toen hebben we dat met Chitwaan hebben we dat wat bedacht. Wat leuk. Hebben op een gegeven moment zei ik van nou, waar komen we al die komt? Ja. En we dachten dan, we hielden een hoteltje en we hielden een
een ticket Ja. voor de heenreis en een ticket voor de wedstrijd. Ja. En dan weer 1000 groen of zo. Nee, 1000 euro weer, denk ik dan. Hè? Ja. Ja, in Jutter denk ik of net. Zitten er nog geen mensen op elkaar of ligt dat zo? Zit volgens mij mensen op. Ja? Ja. Ja. Ik denk dat dat... Komt verschil wel. Of dat binnen de drenkelingen van de boord van Joop Albeda die Ja. nou op ik binnen. Ja, zo wordt het. Ja. Oh, sorry. Ja. Maar dan had je een soort contact met Joop Albeda? Nou, ze nog wel Of eens hij een even. soort van vriendschappelijk Jawel. contact overhouden? Ja, wij snappen hem dan wel. Ja, wist, dat is wat dat betreft, ja, dat is ook wel zoiets. Hè. Dat is een heel hoor iets natuurlijk. Had je dan, ja, dat zijn alleen mensen. Ja. Had je coach bent of je bent speler. Want ik heb ook nog wel Tjen Joop spelen. Oh ja? Ja, dat weer altijd wel mooi. Dan spelen we, hij speelde dan bij Grange. Ja. En ik bij Animo in Snits. Ja. En dan speelden we Tjen ander. Dus dat weer altijd ook wel Grange en Snits weer ook. Ik altijd wel leuk om mij ander te spelen. Ja. Of Tjen ander. En daarna is hij... En ja, daarna is hij zit ook eigenlijk altijd al wat in het coachen. Hij wie eigenlijk al coach van het team, maar hij die zelfs de korte broek ook nog wel eens even om. Ja. Dus dat wie een beetje zo'n oergang heeft. Ja. En dat vaak ben dat echt de mensen, ja, ze had wel aardig in het snotje. Maar of ze ben wat te liet, of het lukt ze krijgt net en dan wil ze maar coach. Dus dat. Ben je dan een betere coach? Had je het zelf correct net winnen? Nou, dat vind ik dat ik denk dat het wel heel vaak zo is. Ja? Ja, denk ik wel. Guus Dat- Hiddink, Louis van Gaal. Ja, dat ben net Wel op het hoogste niveau, maar daar dat net... ben net de grootste voetballer geweest. Nee, nou ja, wel op het hoogste plan voetballen, maar daar net de toppers in wijzen. Nee. Want zo wij de wel eerder divisie voetballen, maar dat wint net de grote sterren. Nee. Nee. En dat wie En ook ik denk altijd, dat ze ja, misschien dat talent wat makkelijker ook gaat en ze van ja, het gaat. En zij moeten er altijd uit verwerken, dus ze moeten misschien wat meer doen uitdenken. En had dat ik weet het Ja, maar misschien. was het niet zo dus, of het makkelijker of moeilijker is om uit te lezen Ja, hoe je dat is blokkeren echt. maakt of wat ik wat? Ja, dus dan moet je er ook goed uitdenken. Hè? Ja. En dat is echt niet verkeerd. Maar voor hen is dat altijd, denk ik, zo van ja, wij gingen rechtstreeks in en zij moesten altijd zich zeggen om er te komen. Ja. Ja. En waar de zeiden van na mijn actieve carrière, dan kom je makkelijker bij elkaar, dan snapt hij hem beter of snapt hij, is er dan verhoord er iets in het verhaal omdat gewoon de hiërarchie voor het is, dat kan natuurlijk ook, dat je dan in een soort van meer horizontaal contact gaat kennen, zeg maar. Ja, het weer een beetje het laatste, hè? Het weer een beetje. Ik ben eigenlijk al voort bij het Nederlands team. Hè? En het weer het laatste stukje van mij in Italië. Ja. En- Vlak voor Atlanta had ze nou bedoeld. Ja, vlak voor. En toen belde hij me op. Hij zei: was net nog één keer even waarom komen? Want ik hier al een paar keer uitskiën aan. Hoe lang wist toen op dat moment voor het Westen? Nou, weet ik niet. Maar ik dacht van nou, hij zei ook van we hebben wel een heel bijzonder team. Ja. En nou ja, het team wat er wie, zeg maar, hè, met Bas van der Goor en met Peter en mij. Nou ja, enzovoort. En toen dacht ik van ja, en hij kwam bij me en dat wie, ja, Maar wacht even, ja, hoe voelde dat hij? Want Doe wist natuurlijk 96 komen die spelen, Doe wist ik 92 wie wel bijzonder, maar nou ja, Silver was die finale weer een teleurstelling. Dus daar had natuurlijk wel steeds die scope gewoon op 96 ergens, toch? Of is hij ook kwijt? Nou, 92 wie op zichzelf net een teleurstelling. De finale toch? Wel. Van mij als kijker, want ik vond het een geweldig toernooi en Ja. ik weet hoe enthousiast had ik weer en mooi zeg en toen kwam die finale. Ja, En je was 3-0 op Brazilië vanaf. nou ja, dan is het echt duidelijk hè. Oké, maar dat Ja, dat weer voor mij heel duidelijk. Zij wie een volle beter. Zo makkelijk is het dan. Nou, daar ga ik even 10 minuten even wat moeite mee om. Maar Ja. op een gegeven moment is dat heel duidelijk. Zo. Ja, die jongens winnen volle beter. Ja, je waren van een matspeler toen. Ja.
op een snijdermedie. Tenminste, ja. Dus uiteindelijk is het een kwestie van vind ik dan, hè? Ja. Zo van ja, dat is accepteren, maar dan is ook je plakwitte. Ja. En dat is uiteindelijk is Nee, dat oké, maar- altijd zo. En je kan wel het onmogelijke willen. Nee, maar ik kan me voorstellen dat als deelnemers is maar dat makkelijker in berust als wij als kijker. Maar haast net voor dat lijntje line en 96 van bliksem, dan kunnen we nog hier een keer, gezien mijn leeftijd, kijken nog hier een keer. Jawel, ja, doe wel. Ja, Nee, maar het gaat nog 92. ja maar ik bedoel, nou zeg maar 93, 94, 95. Ja, zo, Op het nee. Nederlands team, precies Nee, in Italië. toen dacht ik haast al van, nou, dat is, ik weet net of ik het red. Daar ben ik net mee bezig, maar dat werkt een beetje. Nee? Nou, het hele verhaal is natuurlijk, we zijn met het bankersmodel begonnen. Maar net weer even die laatste moment Ja. achter de ja? Ja, Die mooie vind ik kleur. wel heel bijzonder. Met peers. En ja, bijzonder hè. Maar uiteindelijk, zo snel een keer te denken trouwens met die scène, ja. 12 minuten is voor. Ja. En Ja, die kleuren die ik willen kom niet steeds. correct nou dat die in de verre kijker nog net zien, wie nog te veel. Ja, nou eigenlijk nog. Ja hè? Ja. Ja. Ik heb wel een foto man, die zit mooi leuk hè? Ja, ik denk dat is eigenlijk wel te laat best wel de mooiste foto. Nou, Hij is niet verluld. Was heel snel weg, Jan. Kijk. Poef. Ja, nou, dat is mijn laatste snatch. ja, dan kiest hem, dan kiest er die 18 zien. Ja. Onvoorstelbaar ja, zo snel. Ja, en dan wat die als een Europeer worden daar ergens weer uitkomen. Ja, ja, hoe is die nou waar? Zodra als jij dat er daarin niet nog komt. Ja, Of daar achter is. ja. Maar dat 96, die Olympische Spelen 96, die gaan net als een soort Nee. van klok steeds in Nee, de bij mij, nee dat, op een gegeven moment toen. Zullen we weer die kant wat op rennen? Ja, wist je. Wat was Del? Disse? Welke vis het meeste Deze. dagen? Maar dat scheelt ook een soort. Ja, we zijn bij de eerste in. Ja. Maar ja, nee, het is ook een heel verhaal, denk ik. Wat voor mij, ik zie het al heel lang met het Nederlands team. Ja. Ik al voor de bankreis. Ja. Ik wil eerlijk zijn, eigenlijk niks van de team. Nee, Pancras is natuurlijk zo'n eikpunt, weet je wel, of iets bijzonders in die sportskiernis. Maar wat weer het Nederlands team ervoor? Ik weet wel dat op een leeg niveau weer. ja, dat wie het leuke van het Nederlands team, dat wie doe, of het leuk. Ja. Maar dat wie altijd een beetje. Duitsland en Ja. nou, we winnen zeg maar dat wat zelf was, 30ste, 34ste van de brood. Ja. Dus meer weet ik net en, Nee. en net meer, net minder. En dan is het gewoon bij een club normaal. En dan is het in de gewoon bij die club competitie. inderdaad. En dan, ja, en dan is het in de vakanties, volgens even een paar dagen een kamp, een trainingskamp. Ja. En dat wie de ene keer in Papendal, de andere keer in Zeist en dan weer in Den Bosch. Ja. En, dus ja, dat wie altijd. Wie werd goedkoop toen al trainer en zo net? Nee, nee, die wie had nog ik een nou- speler. Oké. Maar Ja. dat wie zelfs haast naar voren werd goedkoop. Ja, hè? Ja. Dus of ik ben zo hard. Of, nee, maar ik ben vrij jong stier ik al op dat toneel. Ja. Maar nee, dat wie Maar richting dat woordje, daar Ja. is dus ingang. Ja. Zeg maar. en dan ik, nee, dat wie Rob Haagman, dat wie dan de eerste coach. Ja. En dat wie dan van VVC, van Vught. Ja. En dat wie doen nog een mooie club. En die spelen aardig heeg. Ja. En, dat, ja, en die mocht dan de bondscoach worden.
Ja. Het wie eigenlijk altijd echt een charismatische man wel. Ja. Hij wie wel aardig pinter. Ja. En hij die altijd wel een tactisch pultje in de wedstrijden, zeg maar. Nou, en zij ging rek met zijn Nederlands team om. Ja. En in de centrale trainingen in de Maaspoort in Den Bosch. Ja. Nou, daar moest ik dan altijd in de klooien natuurlijk. Hoe hard wist je doen? Nou, ik denk... Is dat een auto? Ja, een Simca. Oké. Ja, een Simca al 100. En dan ging ik naar Den Bosch daar. Ja. En dat, 18 hier. Ja. En toen waren ze net al op in 18 of nog in Dokkum? Nee, ben ik niet. Ja. Ik ben 15 ging ik naar Snits daar. Ja. Dan ben ik eerst nog hier in de Kostwest in Heerenveen. Ja. Dat ik het zie was. Ja. En dat doe ik naar de jeugdteam of zo. Dat is toch. Als gewoon, zeg Ja. maar. En dat ga ik eigenlijk in de voorbereiding wat mij maken. Maar dan ging je een enkel stick stikken en het laatste stukje ga ik net mij maken natuurlijk. Nee. Toen hadden de dames het heel goed dienen. Herinner ik me niks meer. Nee, nou ja, maak het natuurlijk. Zit Maar dat wie wel een hele hoorn. van alles door elkaar zit Martje de Vries daar toen bij? En Ja, zo? Matje, Matje en Jantien Berg. Nou, zo. Ja. Ja. Dus, wat is het? Nou, CD. Oh, die hik 14. Nee. Ze hebben mij, maar ik neem een bol even mooi uit een soort van. Ja, dan kun je dan gewoon blauw hier. Dat is eigenlijk wier. Ja, Ja. maar kan Nou, dan doe ik niet. neem zo die mooi, neem ik deze mooi. Dan hebben we beide een goed Vind ik gevoel over ons gedrag hier. Nou, hier, maar zie je eens. Ja. Ja, uiteindelijk touw. Maar in elk geval, dat weer een hele horensoort trainer. Ja. En uiteindelijk, maar de bankreis is een hele soort verhoren natuurlijk. Ja. Van Elsenier. Van het hele volleybal in Nederland. Ja? Dat had een keerpunt geweest, een Ja. eikpunt. Ja. Wanneer wist er daar, ja, daar wist er van begin allemaal bij, maar had er bijvoorbeeld een lange discussie geweest op dat moment, of een lange twijfel van, moeten we dit doen of moeten we iets doen, of hoe doen we dat? Hoe bedoel je? Voordat je hem op dat bankreismodel uitkamer? Of zou je niet in van, weet je wat, we hebben Arie Challenger en we doen emotioneel in Amstelveen die sporthal in. Ja, maar en... hij zit al bij Martinez. Ja. Als je dat verhaal van Arie is, ik terug Avital kwam. Ja, hier maar wel. Ja. Avital, Ja. dat wie zijn zoon, Ja. die is trouwd. Dat is nog zijn zoon. Ja. En die wie trouwd, maar hier in Nederland. Ja. En die kan daar in die kibbutz, hè, dat is weer roer Ja. soort. En die is uiteindelijk hier in Nederland bedarren. Ja. En die had hier op het volleybal in West.
En die kwamen erachter dat ze hier aardig lang winnen hier Ja. in het noorden. En die had zijn heid uiteindelijk bellen. Zo van ja, ik is hier komen. Maar die zit toen in Amerika? Ja, die zit in Amerika. Ja. Dus die is uiteindelijk is die er. Ja, die weer of kleer, weet ik eigenlijk niet. Zullen we dit hier binnen op de boeten? Hij is hier. Ik ga alleen naar binnen en poeder. Ja. Dat is niet meer mooi. Ja, zijn niet dik het, maar dat mocht het net. Toen had ik er allemaal lekker mee naar binnen. Dus. Ja. Het is een beetje selectief gedrag, inderdaad. Sorry. Ja, dankjewel. Maar die zou je me in hart wel dat we misschien wel doen? Ja. En die kwamen eerst bij oh ja, daar. Die kwamen eerst bij, hoe heet dat? Bij Martinez. En die had nu heel ambitieus, hadden ze dat. Eerste competitie, nou, Nederlands kampioen worden. Ja. En op een gegeven moment, wie dat eigenlijk al zei iets van ja, daar ken ik wel wat meer, Europese ambities. En die had op een gegeven moment. Hebben we het nou over. Zelingen. Ja, Ja, bij nee, Martinez. 87 ongeveer? Ja, Of letter? dat zal net zo volle schip doen dat bij Martinez begonnen. Was dan koffie aan? Ja, lekker. Ik doe even een truitje op trouwens. Ja. We kunnen aan een kachelon zetten, ja, dat koud wordt. Ja, boeten? Nee, binnen kunnen we de kachelon zetten. Als het boeten koud wordt, zetten we binnen de kachelon. Ik had trouwens ook wat voor die mijn aan. Ja. Ja. Ik denk, ik krijg nou weer vol wat spraakwater. Tja, Wat leuk. dat maak ik. Wat is het? Nou, dat maak ik zelfs. Echt hier? Ja. Maar het wie hartstikke, het komt uit de diepvries. Ja. Het is limoncello. Ja, dan maak je dat zelf. Ja. Maak je toch zelf limoncello? Ja, maar dat Ja, voor mij mooi. Oh. Maar ik kan me net voorstellen hoe makkelijk of moeilijk het Maar is. dat giet in een vriezer. Maar dat mag nou toch ook in. Want dat mag toch. Dat is zo'n vriezer, ja. Ja, dat is een vriesvakje. Ja. Ja, want dat mag toch min zien of zo mensen weten? Oh, nee. Nou, dat weet ik niet. Maar, dan, Mag ik dit direct al ook om te zien of net? Ja, maar Of zie tuurlijk je wel. ook dan niks? ja, tuurlijk wel. Want hoe maken ze dit dan zelf? Ja, dat is geheim van een Italiaan, hè? Dat was mij net vertellen. Ja, natuurlijk wel. Ja. Het publieke geheim is dat. Ja. Maar dat is... Of is het heiligschennis? nee, helemaal niet. Oké. Nee, want het is een stukje... Ik weet net wat voor Italiaanse rituelen. Maar ik moet moet met koud warm. Weet je dat koud of niet? Nou, net meer ijstemperatuur. Nee, oh nee. Ja, Maar hoe maken ze dit? ja. Met alcohol en suiker Ja. en water. Ja. En dan heel lang. Nee, en citroenschil. Ja. Dus daar is de, hoe heet dat? Ik zeg hem koud. De schil van de citroen, Ja. die doet dan, die ligt 2 weken in pure alcohol Ja. staan. Ja. En dan, dan maken ze de, als dat klaar is, dan is het 2 weken, nee 2 weken later is het dan, hoe heet dat? Suikerwater. Ja. Dus dan doe je suiker in het water Ja, en dan, ja. en dan gist het mengen. Ja. Nou ja, dan is de limoncello. Dus, zo simpel is het. En dan maken ze het nou aan een flesje of is het echt Ja, ik ga op weer. productiewerk? Nou, als je de mast even de alcohol mast even haar, hè? Ja. Dus die alcohol die kist nooit zien terug volgens mij in Nederland. Worst ik suiker in de koffie? Ja, maar shit. Oh, hartstikke Kijk eens. Maar nou mag ik nou een lepeltje hebben. Een sleef. Ja, nou, even kijken hoor.
Ah, kijk eens. Als je. Hè, ik zeg zo wat in. Ja. Nee, maar ze nou aan een flesje of was dat... Nee, dan neem ik een paar liter van die alcohol mee uit Italië. Ja. En dan is het eigenlijk een kwestie van, nou wat hebben we dan? Had ik dan vier flessen mee, 4 liter. Ja. Nou, dan maak ik dan 15 liter limoncello van. Ja, hè? Dan neem je ook wel eens even wat voort. Ja, leuk. Ja. En het is lekker. Ja, vind je het lekker? Ik vind limoncello lekker, ja. Ik vind het echt zo'n zomerdrankje, hè? Ja, het is een beetje night eten, hè. Ze zeggen ze altijd een beetje goed voor de vetverbranding, hè. Is dat zo? Nou, dat zeggen ze dan. Ja, Maar iedereen die iets met alcohol en bottels doet, die verzint altijd een goede reden Ja. dat het ergens goed van je lichaam of van je geest wezen. Zo en natuurlijk, hè. Italië is altijd wel een beetje op het eten. Dronk ze een soort grappa in Italië? Grappa, ja. Ja. Ja, dat voelt soms wel eens lekker. Ja. Ja, vind ik ook wel. Ja. Ja. Als je naar die kachel nou... We hebben hier alle stroomman, hè. Wat zei? We hebben hier alle stroomman qua verhaal. Maar ik Ja, zeg het we flesje, springen wat dus voor ik in. denk, ik zal hem even Jan. Ja, leuk. Eerst even zien dat deze warm wordt, ja? Nou, ik zal hem even wat 10, ja. Wat voor kaartje is het dan? Wat is dat? Oliekaartje of zo? Krijg zo'n gewoon zo'n elektrisch... Oh, elektrisch, ja. kaartje. Ja. Maar dat we je koud krijgen is niet leuk. Nee. Ja, we sprongen van de hak op het tak, want we zitten bij Arie Selins hier. Ja, die had toen natuurlijk een soort Je neemt net zitten, ja, want dan zitten we samen naast elkaar alsof ze in een treincoupé zitten. Of zo. Ja, ja. Nee, maar die had toen in een soort dien bij Martinez. Ja. En die is daar eigenlijk heel erg ja, goed bezig gegaan. En die dacht van ja, er zijn een hele soort lange spelers hier in Nederland. Nou ja, als ik daar wat mee wil, dan moet ik eigenlijk de bond, dan moet ik eigenlijk de bond achter me aan. Ja. Want wat ik wil, dat is eigenlijk iets bijzonders. Ja. Nou, dat Het maakt idee dus- kwam eigenlijk bij Selins zelf, waar net bij de bond waar. Ja, nou ja, en, hè? Ja. Plus. Want uiteindelijk Frits UR, wie dan een beetje met de sponsoring hadden die zich bezig, Nationale Nederland, wie dat doet. Ja. En dan is de Zelingen dus met de technische afdeling en Ja. Pieter Bruin, dat wie bestuurlijk, zeg maar. Dus die treien, wie wel heel belangrijk daarin. En even van mijn beeld, Toos is toen nog gewoon bij Animo. Dus zie ik nog gewoon bij Animo. En wisten ze dat Avital en Arie en dit soort mensen daar mooi aan de gang winnen? Of? Nee, hij is Oké. op zichzelf, wij spelen wel maanden. Ja? In de competitie. En ik wist wel dat Martinez volle verder wie. Want die Ja. hadden al Europese ambities natuurlijk. Ja. En die worden in Europa ook wat Ja. zien letten. En dat voelde hun volgens mij door wat oud. En misschien, ja, ik weet net altijd wat ze is, maar ik denk ook dat ze in de achterrol wel in zijn van ja, dan maken we eigenlijk wat meer spelers uit omjouwing gaan, want die halen we net meer uit Amsterdam. Dus is Peter Blanger is daar kwam en er zijn nog wel wat spelers heen gegaan. En uiteindelijk is het zo van dat ze, ja, dat eigenlijk Xavi dat er op de lengte kwam ergens oors bij. Edwin Benner zit er ook bij en Ja. die moest er ook bij. En nou, Ronald Sootsma en Arco Kuilder, ja, die kwam er ook bij. En hij moest meer lengte hebben. Hij moest lengte hebben. Ja. En hij zei ik van, nou, dan kwamen we erbij en anders, zeg maar. En dan weet ik zo van, En toen kwam ze vregen daar? ja, een soort selectie, zeg maar. Ja. En op een gegeven moment zei van, nou ja, dan is het de bedoeling als je dus bij het Nederlands team komt, dan ga je dus uit de competitie. Ja. Nou ja,
dat is wel... Daar is die de bond toen al achter, dat we eigenlijk organisatorisch wie dat al regelen. Ja, dat is wel een hele grote en ambitieus plan, wie dat natuurlijk. Maar uiteindelijk is dat wel serieus worden, omdat het Nationale Nederlanders die erachter, dus het financiële plaatje wie wel aardig geleerd, zeg maar. Ja. Nou ja, en toen moesten we dus de spelers aan. Maar de clubs, die moesten er, ik kon net meer bij Animo spelen. Nee. Dus dat was wel een dingetje natuurlijk. En Maar ik bond hoorde betalen spelers, Animo Rob net, Kraven, die kon niet meer in het zuiden spelen bij zijn club. Nee. Dus ja, Elsenier moest bij zijn club worden. Ja. Dus dat was wel een En dingetje. dat vonden die clubs net leuk. Nee. En hadden hun best in om dat te horen of net? Of ben die al die ben er wel gekocht? west. Ja, die ben er wel west. Maar ben ik al gekocht? Nou Dat ze vergoeding ook kregen ik van die bedoel, vertrek? het ging net om geld bij ons. Nee, maar omdat die club daar kwijt is, zo misschien de bond, die club, een vergoeding ja kennen van die vertrek. Ja. Maar is dat gebeurd of net? Nee, weet ik niet. Er is wel, wij konden wel weer rondkomen voor eventueel Europa Cup-achtige Ja. Rabobank wedstrijden of verplichtingen van de club. Daar wie wel een mogelijkheid voor. Ja. Zo hebben Ronald en ik bij de Europa Cup wedstrijd van Animo weer terugkwamen. En volgens mij Rob Graven, dat weet ik eigenlijk net. Volgens mij net. Maar dat weet ik net zeker. Rob Graven Maar- weet ik ouder als je hem, denk ik, of net? Nee, wil ik Nee? wel zo'n Oh, beetje. dan Ja. van mijn gevoel wie... Oh ja? Wat, ja, ik ben net erom, maar zo'n beeld heb ik altijd wel. Dat, Ja, misschien wat wiezer. Maar... dat is ook kennen. Nee, maar uiteindelijk is het zo dat is al eerst heel serieus worden. En toen kwamen we in een keer, konden wij dus dat bankreismodel, daar koest voor kiezen. Zo van Ja. dat kist het dan, dat kist het net dan. Als twijfelen? Nou, in het begin wel even. Zo van maar uiteindelijk, ik kreeg leren met Sios. Ja. En dat wie eigenlijk net een beetje, nou ja, dat wie net een goede tijd om werk te zieken. Ja. Dus het wie voor mij eigenlijk zo van, ja, dat is eigenlijk helemaal net zo moeilijk. Om Maar die keuze- wist dat toen, sorry dat ik soms onderbreek, hè, maar want toen wist, had ik het goed ha, 14 doeft al in het eerste van DVC spelers in de tweede divisie, klopt dat? En Ja. op die 15 ongeveer in de Animo. Ja. Dan weet je natuurlijk dat je heel getalenteerd bent. Als je dan al op divisieniveau speelt. Ik volleybal ook op mijn 15, maar net op dat niveau. Weet je wel? Nee. Dus door wist van, Ja, ik kan een hele goede volleyballer worden. En Nou, dat- als dan ergens ik al nee. Ik weet wat vreemd maar dat is net zo. een plan van, dit gaat niet Nee. werk worden, je kijkt Nee. niet op mijn verzinning? Nooit een keer. Nee? Nee, het is, nee, echt niet. Ik zei ook wel, het is meer al hier wat hoe kwam soms, denk ik wel. Was toen zei bij Tolwe toen ik begon. Ja. En ik wil keeper worden, maar dat mocht net van die trainer. Die zei, je stond met het volleybal aan tafel. En dat Vitol, 13, 14, was toen zei, dat je eigenlijk heel mooi starig hoorn zat. Nee, dat je naar staat gewoon. Nou ja. Als dat op die 14 in de... Nou, tweede divisie, dat is net zo heeg. Nou ja, van een jonkje van 14? nou ja, weet ik niet. Ja, nee, misschien wel. Ja. Ja, kom op zeg. Ja. Nee, dat is misschien ook wel zo. Maar ja, dat weer. Ja. Ja, wij zien net dan bij DVC dat de dames die de eredivisie daar, Ja. mijn zusters die spelen daarbij en dat Ja. wie dan en dat wie die wieden al een paar keer kampioen geweest. Ja. Ja, dat wie daar doen een hele grote sport in Dokkum. Maar wie is die... Dus het wie, En in die los- zin vind ik het. Maar even los van het geld, wanneer wist een van bliksem, ik ben echt getalenteerd en ik kan echt wel eens in die Nou, sport heel vier komen? Op Ik die doe 14 al? ongeveer 14, 15 jaar. Dat ik vregen werd terug Animo Ja. en terug Lycurgus. Ja. En dat zie ik echt in het jeugdteam zo'n beetje. En dat gaat al jaar mooi achter aan de terug. Ja.
En het gaat wel heel snel, dat is ook zo. Maar ik ben nooit van de groen op een zolder gestapt of zo. Het gaat altijd wel heel geleidelijk. Maar dus dat is een hele relaxte, ontspannen kerel. Tenminste, zoals je zegt. En wie staat als puberik en dacht van, nou, ik zal wel lekker. Of is toen al heel Nee, absoluut niet. fanatiek daarmee bezig? Nee, echt niet. Nee. En dat heb ik eigenlijk nooit zoveel. En dan koek ik dus eerst naar Grijns of naar Snits. Ja. En Grijns wie doe Lycurgus, wie ik eredivisie. Maar dat wie uiteindelijk studenten, hè? Een beetje de ene Daar zit je op Albeda in zo'n studententeam. Dus het ene je koe dat de jeweils en het andere je koe dat weer oors zitten. Ja. En bij Animo wie dat wat meer degelijk, zeg maar. De hier tweede divisie. En bij het tweede team. Ja. En daar kwam ik door in. Ja. En ik trainde bij het eerste en dat wie eerste divisie. Ja. Dus het wie tweede divisie, tweede divisie, eerste divisie. Eigenlijk in hier en hier. Hè. Dus het is wel heel snel gang, maar wel stadig. Hè, wel stapje voor stapje. Wel in de rechte lijn. In een duidelijke Ja, lijn in ieder geval. Plop. Maar ja. En dat wie eigenlijk. Wist dat toen, want mij is destijds wel verteld van eigenlijk mij pas beginnen met volleybal naar je op lengte binnen. Wist je op die 14 en 15 al... Uitgegroeid? Nee, nog lang niet. Nee. Ik ben volgens mij, ik groei nog steeds. Nee, maar volgens mij ben ik vrij lang teruggegroeid. Want ik moest voor de keuring, volgens mij, voor changed. Nou, ik denk dat ik 2 meter size wie volgens mij. Ja. En ik ben uiteindelijk 2 jongen, 2 zien. Ja. Werd zo'n beetje, dus ja. Dus op die 14 en 15 wist misschien maar in je 84. Ja, of ik zo. ben wel grut natuurlijk, ja. Ja. Maar, ja. En maar de geschiedenis misschien van mijn zusters die dan wel aardig spelen konden. Ja, alles bij een ander. Het noorden wie eigenlijk altijd wel een beetje, vond ik altijd wel goed thuis in het volleybal. Ja. Het ziet al je net safie voort om heel leeg spelen te kennen. Nee. En wat ik zei, het voorbeeld wie ik wel met mijn zusters dan, maar. Maar ik ben nou even een paar sprongen voorom gegaan met die, want we zitten eigenlijk bij het begin van het bakkeraarsmodel, maar dan wist dus de line ging mooi recht terug, zeg maar, van DVC naar de Animo heren. En beter en beter en beter worden. Ja. En dan was het vragen voor dat bankraadsmodel. En de vraag wie eigenlijk van, haast dan daar een moment van twijfel van, ging ik die redelijk extreme kant is maar op? Ja. Of doe ik dat net om een wat normaler leven leiden te kennen met plezierig volleybal? Ja, nou shit, dat wie dus de keuze zag van nou, ik heb dat wie, ja, wat ik zei, ik kwam van Squala en ik heb mijn diploma, maar werk hiek net. Nee. Ik had nog, daar had ik nog een jaar eigenlijk in een fabriek werken bij Langhorst. Ja. En dat, omdat ik geen werk wie, maar de baas van Langhorst die ziet ik in het bestuur van Snits en die zei van nou, kies bijvoorbeeld bij mij aan het werk en als het voortmaast dat wie doe in die periode dat ik naar Den Bosch moest voor het centrale training van het Nederlands team. Ja. Dus dat wie, of Amsterdam, ik weet eigenlijk niet meer, maar in elk geval dat wie zei van nou ja, wat doen we? En nou ja, blow je maar. En daar had ze wel wat werk en ik is wat geld verdienen en dit en dat. En toen het hier daarop kwam, dus dat bankraadsmodel, toen kon ik daar mijn geld verdienen. Ja. En dat weer een hoog niveau, dus dat weer een stap hoger. Ja, en ik hier wel trouw dat in die fabrieken, dat wil ik niet mijn leven lang Maar dan wist ik dat je in een wereld stapt, wat hier is waarschijnlijk wel een beetje een idee van wat voor type Arie Seling er weer. En wat voor type Peter Blanchet is. Het fanatisme, dat spatte die man nu tegen. Dat past net zo bot bij die karakter. Nee hè? Ja, weet ik niet. Net zag ik die no-show in elk geval. Nee. Nee, maar
Snap je wat ik bedoel? ik heb ook wel eens ruzie met Schelingen hoor. Dan sla ik weer een stap hoor. Nee, maar Maar op dat moment... daar op heb ik dat- wel een ruzie mee moeten hoor. Ja, Ja, Want maar dat- op dat moment denk staan van Bliksem, ik stap hier een hele fanatieke club binnen of Jawel, je vindt maar het alleen maar leuk? ik heb wel, of ik hier net, dat, wat ik zei, van ik heb geen toekomst met een baan of zo. Het wie eigenlijk wie het een beetje zo van nou, er wie eigenlijk geen toekomst voor mij Nee. in het werk net, maar wel in het volleybal. Ja. En dat En type... die keuze Ja. wie doe heel makkelijk. Ja. En dat liet je net afspreken toch het type mensen wat die stap zetten, dat is toch Nee. van, past het wel bij mij? Nou, weet ik niet. Dat wie wel een stap natuurlijk. Want toen vregen ze ik van, word je direct in Amstelveen of in Amsterdam bij je? Nou, ik dacht van ja, ik weet ik een beetje kan mooi hoeski in snit. Ja. Ik vind het wel noffelijk. Dus ik zei van, ik wil graag heen en weer. Ja. En Rob Graven die dat ook, met zijn eigen En Ronald Zootsma, in Harden. die... Ja, wij eerst, Ronald en ik winnen altijd de Gerre, met zijn twaalf. Ronald Wenner doe ik in Snits? Nee, die winnen nog in Grains. Nee, die ben Oh in ja, Snits? doe in Snits. Ja. Ja, ja. Ja. Dus we gaan altijd together. Ja. En dat is uiteindelijk, ja, dat wie uiteindelijk echt heel vreemd, want de spelers denk ik geen competitie meer. Het is maandjes, gies naar Amsterdam, tiesjes, waanjes, tonsjes, vreed en sneus. S'nachts is vrij. Een kantoorbaan in de sporthal. Als het ware, ja. Ja. In je verste team, dan denk ik, dat is het alle dagen, ik neem maar wat doms, van 9 tot 5, daar wist. Nou ja, uiteindelijk wel. De eerste training, de eerste keer dat we trainen moesten, dat we van Jochen tot 1 of zo. Ja. En dan hadden we daarna nog wel eens krachttraining. Ja. Hey, ik ga hier tussen haakjes, ik ga hier fruit en ik ga ook wel Oké. nog wat orde fruit rijden. Heb je er ergens zin in? Dan mag zelf ik Ja, gewoon wat pakken, oké. hè? Want ik ben namelijk, ik sta bekend om net geland te worden. Oké, Dus als dat fruit had ja, dat worst, pak op ik. koeken. Ja? Oké, prima. Nee, maar dat... dus ik wil snits een beetje inholen en ik wie mij Ronald, dus dat we wie nek together, hè. Dus dat scheelt ook een soort natuurlijk. En ja, die stap, dat wie wel even een stap misschien. Maar ja, ben ik wel grutbekker natuurlijk daar in Amsterdam, maar goed, dat ken ik ook wezen soms. Dus ja, dat wie op zichzelf net zo. Net moeilijk? Nee, vond ik net, nee. Ik vond het altijd wel een uitdaging. Maar, nee. En het, weet je wat het is? Nee. Het is ik, je kan alleen maar praten met de dingen in het volleybalveld. En de boetenvolleybalveld is ja, hoeft net zo volle te zijn. Dan was het zien letten, binnen de lijn. En daar komt het eigenlijk steeds weer op del. En dat is dat wie vroeger zijn en dat is nou nog zo. Ja. En daarnaast komt natuurlijk ook wel een stukje dat sociale, dat snap ik ook wel. Maar op dat moment wie het zag van ja, waarom ben we hier? Nou, omdat de trainer had er fiducie in. En soms die het ook wel eens voor de trainer. Dus soms doe je het wel eens voor je. Altijd, snap je wat ik bedoel? Nee. Nou, soms doe je het voor jezelf, hè? Ja. En soms doe je het wel eens voor je. Ja. Om een motivatie te hebben. Ja. Nou, en dan is het wel eens zo van, nou, Maar bedoel je in zin? Dat is er eigenlijk in ja, zin soms wel eens. Ja, ik bedoel, zeker had je van, als het kantoorbaan bestuur, van Johan. Ja, dat is op een gegeven moment, en dan had ik op een gegeven moment, komt er achter, zo van, nou, waar doe ik het nog voor? Ja. Wat ga ik nou doen? En dan is die auto weer waarom? Nou, oorloeren, en dat denk ik van, ja, wat ga ik nou doen? Ja, ik ga gewoon mijn oertjes maken. En, maar dat motiveert ik net. Nee. Dus op een gegeven moment kom je ook op het moment zo van, nou, dat je het echt voor jezelf doet en dat je het echt voor jezelf op een hele plan tellen moet. En dat zei ik soms dan, als het even wat lastiger weer of zo,
dan is het wel eens voor de trainer omdat hij lulk wordt of omdat hij eens even zo. Nou, of tjinem, dat ken ik. Dus, maar uiteindelijk doe je het voor jezelf. Nou, en dat besef, dat is echt een stap. Ja. Ja, dat is echt een stap. Ja. En ik denk dat... Maar wie... wij moesten die stap ik maatjes. Ja, die Zelingen, dat wie natuurlijk, die weer door de wol verft, hè. Die zelfs een heel avontuur mee maken, in zijn hele leven natuurlijk, maar ik met het Amerikaanse Het in concentratiekamp damesteam. zit nog eens bij zelfs, hè? Ja. Ja. Dus uiteindelijk is er, dat is net een liedje jongen en hij weer heel charismatisch en hij praat ik over dingen. Hij weer heel sterk in communiceren, hè? En Maar hij vindt natuurlijk ook ongelooflijk dwingend. Dulde hij enige tegenspraak? Vreeg hij wel eens, Jan, wat vind jij? Nee, ja, hij praat Engels, hè? Jan, what do you Ja, think? ja. Had hij dat wel eens in de zwaar? Nou, wist wat het is? What's your daar kwam ik opinion, later Jan? achter. Ja. Zelinger verstond de kunst om op het moment dat je dus bij wie we spreken zei ze van nou, daar ben ik het net mee eens van zeg van nou wij hebben nou onze oerkes maken en wij zijn ook klaar. Nou, dat is de afspraak. Ja. En we hoeven nou net meer daarheen. Nou, want we moesten van jong tot 1 in de reis of zo, ik zeg nog maar wat. En we hoeven net om 12 uur daar te wezen of zo. Nou. En dan kwam hij te bek, zei van mij op die gevoel in praten. Maar ja, het is volle meer, het is net alleen nog maar dit en het is net alleen maar dat. En, ja. En dan op een gegeven moment, het werkt wel eens andersom. Nou, dat wij zeiden van nou, maar het nou zo of zo? Nee, jij hebt ervoor getekend en dit en dat. Nou ja, en dan. Hè. Dus het is altijd, daar kwam ik letter achter. Hij heeft altijd de kunst om Elsenien eigenlijk heel erg goed te manipuleren. Hè? Ja. En als het zakelijke naar voren kwam, Ja. dan kon hij er met emoties in. Ja. En gooiden wij met emoties, dan kon hij met het zakelijke. Ja. Dus dat wie eigenlijk zijn kracht heeft. Dus dat wie er heel sterk in. En op het moment als dat droog was, dat zou werken bij Nou hem, ja, dan dat- gooi je net de kont in de krip. Dat denk ik van. Dan is het al te laat. Dan best wel, nee, dat wordt het jaren. Ja, hè? Ja, maar goed, dat hielden wij ook nodig. Ja. Dus wij moesten ook een stap maatje. Hè? Ik bedoel, als het nou ja, zie maar, nee, wat ben nou Nederlandse sporters? Wat ben, ik vind een groot voorbeeld ben Amerikaanse sporters. De manier waarop zij sporten, dat is indrukwekkend, vind ik dat altijd. Ja. Omdat En, zij een orenmentaliteit Ja, hebben. horen mentaliteit, ja. Die Ja. dwars er alles in. Hè. Ja. En ik denk ook dat wij ook daar een stap in maatje moesten. Ja. Hè, wij winnen wat te Nederlands. Ja. Zo van, nou, als het moeilijk wordt, dan houden we ermee op. Ja. Nou, maar wij moesten echt drempels hoor. En die drempels die had hij uw zwallijn. Zo van, dus, en dat wie ik... dat wie ik nederig was en wie we nooit zijn 4K natuurlijk. Nee. Nee. Dus ja, ik vind Maar en sorry dat ik misschien te snel Nee. te makkelijk erop van ja, de best ontspannen en te relaxed en zo, want ik ken hij natuurlijk helemaal net, maar dat straalt wel heel bot uit. En als ik dan even mij het beeld van Selinger en zijn zoon, die ek natuurlijk bloedfanatiek weer, en Peter Blancier, die stralen dan allerlei kant nu, onze zwerver, volgens mij bijna in extreem is. Ik herinner me ergens een interview, toch met Sonja Barend of zo. Dat ging over de aanloop naar 92. Dat weer toen een grote doel naar 92 moest het gebeuren. En toen zei er ons werver, wie volgens mij maar per orensporter zit hij aan tafel en dan weer in een sporter. Ik weet echt niet meer wat het weer. Nee. In een orentak van sport. Die zei van ja, het is zo mooi weer dat ik een medaille pak, maar
Ja, ja. Dat draait het leven net om. Weet je wel? En dat Ron Zwerver bijna ontploft aan tafel. Die zei van ja, ik pleeg er een moord voor een medaille. En dat ik bijna letterlijk meende. Weet je wel? Ja. Die man die wie zo fanatiek. Ja. En dat soort mannen kan ik me goed voorstellen in zo'n model. Mooi Challenger. En Do als relaxed, ontspannen kerel. Ik kan me voorstellen dat het voor die soms een moeilijke situatie is om in zo'n sfeer te verkeren. Nou, misschien juist daarom wel. Ja? Ja. Dus, we kennen ook mooi de film weer omdraaien. Hè? Ja. Dus eigenlijk is het op dat moment. Trouwens, daarachter is ik maar even zien. Oh, wauw. Ja. Ja. Maar Ja. uiteindelijk, als de film weer omdraait, dan is dat wat makkelijker. Op het stuit dat je dat ondergeen, dan ga je dat net zo. Als je kijkt als Selinger, die had alles wel in het snatje. En dat wie mijn namen dan, denk ik, mijn zwerver. Zwerver, dat wie ben je mee? Dat is een mega... Ja, denk ik. hoe heet het? Ja. Die verbaasde mega... Ja. En Zwerver, wie zijn vaandeldrager. Ja. En Peter Blinger net, ja? Nee? Nee, Peter die ziet altijd in de klins met Selinger. Ja? Ja, die heeft altijd een machtsstrijd. Ja. Omdat Blazier zelf ook stront eigenwijs is. Ja, die is hartstikke eigenwijs. Ja. En dat is echt zijn kracht. Ja. En dat is echt nou ja, hij is ook een spelverdeler, dus hij is ook nog eens een keer bepalen van wat gaan we doen. Ja. En hij kon er mensen in dat hij in het chin zijn van de master zijn zout doen. Ja. Dan die hij altijd oorzaam. Ja. Dus dat is zijn eigen wijzigheid. Hè. Ja. Daarom weer wel fanatiek, zijn het van, maar Zwerver wie meer in, dat wie meer een volgeling. Zo van als Selinger zei rechts, dan ging hij rechts. Ja. En als Selinger zei links, dan ging hij links. Ja. En wij dachten wel eens even na van, nou, zullen we dat, hè? Ja. En Ja. soms moesten we wel eens een drempel over, om echt verder te komen. Dus in die zin denk ik dat alle spelers wel nederig wieden. In zijn team. Ik bedoel, Soosma wie Soosma en Gravert wie Gravert. En nou, ik denk eigenlijk ook dat wij qua acceptatie misschien wel tol weer nedig gewoon hebben om dat een beetje helder te krijgen. En ondertussen is die voortgang en die kamer bij. We hadden vroeger ook Pieter-Jan Leeuwerik en Ron Baudry en Teun Buijs. En dat vond ik altijd volgelingen van Selinger. Ja. In het begin wie daar Marco Brouwers en Bert Goedkop ook bij, maar die hielden ook nog wel eens een keer hun kanttekeningen. Ja. Maar die wisten ook wel van, nou, deze man die mag wel haar. Ja. En wij gaan straks voort en dan... Waarom wie hij zo supergoed dan? Selinger. Maar dan wist Nou, al per trainers gewoon wist op maar wist. Van Sliedrecht neemt heel vaak als iemand Ja. dit soort goeds voor die budget had. Wat Ja. is Selinger of wat wie Selinger? Wat voegt hij dit aan? En nou, dat is die drempels verlezen en dat wie dan meer zo van de drempels verlezen. Mijn oefeningen, zo van ja, het is heel simpel. Wij trainen voor hen 12 uur dags. Ja. Nou, en als je verderop willen, dan moet je, want de Amerikaan, dat wie doet, Olympisch kampioen, Ja. die trainen 4 uur dags. Dus wij moeten ook 4 uur dags trainen. Wil je hem dat? Ja. Dus dat vregen dan. Hè? Zo Ja. van, nou, wil je hem Olympisch kampioen worden? Ja, nou, dat is net zo. Ja. Maar zo van, dan betekent dat wij 4 uur trainen moeten. Ja. En wat doen we dan op die trainingen? Nou, dan doen we maandjes is dit, en tiesjes is dat, en waasjes is dit. En er wist het eigenlijk al, ik al een jaar hier van waasjes is dit, en toosjes is dat, en vreeds is dat. Dat wist eigenlijk al hier al, van tevoren.
En dat is, ja, daar zie je Jats in. Maar is het zijn psychologische kant? Ja, tuurlijk. Sterkte? Dat- Nee, maar wat het verschil maken? Of had hij daar nog Nee, ja, technisch of tactisch Ja. een heel soort leert? Of? nee, hele soort leer. Maar dat wie ik met name dan in die, nou, we hielden het daar op die duin, hielden meteen hoe het bewegen. Ja. Nou, dat is meer, daar is een soort gebeurd van hier naar de voeten. Zo van, nou, hoe maar eens bewegen. Ja. En wij moesten bijvoorbeeld, vroeger dan, als het in de verdediging moest doeken. Nou, Ja. Maar bij hem moesten we rollen. Nou, dat was ten tweede, we hielden altijd de heup en alles weer hier onder het bloed en weet ik het wat. Ja. Maar dat wie gewoon trok in. En dat Ja. wie gewoon, nee, die oefening die doen we 30 keer achter elkaar. Maar ik had een bal voor die. Ja, Moest het ook in een altijd soort van rollen. rolbeweging pakken? Ja, en dan moest rollen. Ja. En dan moest Avital, die lietse Ja, dwerg, ja. die moest dat voordoen. Ja. En die stond dan echt in één keer weer op. Ja. Nou, dat wil ik ook met jullie. Ja. Nou, Ja. nou? Ja. Nou, en wij wien van die leptosom, die dan, dat wie heel oors natuurlijk. Ja. In Japan hebben we dat ook wel niet. En dan hielden daar die vrouwen van die wiefjes en dan, nou, die deden dat ook even voor. Ja. Nou, zo moet het nou. Ja. Nou, en dan hielden wij dan ook nog wel eens een keer Martin van der Horst, die werkt 12 of zo, weet ik het. Die kwamen dan ook nog wel eens bij. Nou, en die ging bij het net in. En die dacht even grappig te wezen. Van, nou, Arie, van, zo moet je blokken. Nou, Ja. en ja, godverdamme. En dan moesten we weer Ja? rondjes rennen. Ja, daar kon ja, soms zie je er wel humor en soms ik net. Nee. Maar dat weer altijd wel een beetje in de sfeer van, nou, dat wat ik zei, van emotie, dan zet er iets zakelijks in oer. Ja. En wie het iets zakelijk, dan zet er iets emotioneels in Ja. oer. Ja. En dan wie het altijd, nou, en op een gegeven moment kom je naar verder en dan dien je dat maar 30 keer en dan dien je maar wat er zei worden. En op een gegeven moment dan merk je echt, hey, het werkt echt nog. Ja. En het leuke wie, dat de eerste Olympische Spelen, die dan 88 Ja. in Seoul. Ja. En Daar waren je hem vijfde? Ja, vierde. Ja. Maar dan winnen we nog maar 2 jaar ondergang. Ja. Nog maar, zei ik. Maar, hè? Het was 3 jaar of zo, weet ik het. En doe op een gegeven moment winnen we in één keer vierde. Ja. Dus net met 30ste, Nee. maar vierde. Dus we dachten, hé, verdorie, dat werkt wel. Ja. En dus eigenlijk is Maar je hem in is dat 92 ging je hem toen al op een kalender. Onprik, toch? Het Nou, die om ja, dat 92. was eigenlijk het doel, ja. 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 En ondertussen kwamen natuurlijk van alles tussen trouw. Want ik ben voortgegaan en hij is zelfs voortgegaan. En toen is die naar het boetelang gegaan. Nee, maar ik onderbreek die even. Maar de 88, dat wie in die zin een mooi vallen. Daar zit eigenlijk net een focus op van we moeten daar iets winnen. Nee. Daar gong ik, dat weer het mooie. Wij mochten de foto te stellen mochten mij en we moesten genieten. Ja. En we moesten naar Moesendisje, we moesten dat ervaren. Ja. Ja. En nou, dat hou ik in. Ja. Dus ik weet nog dat ik daar, volgens mij had ik daar wat van de Leeuwarden kranten, had ik daar eens een keer wat een dagboek bij horen. Oh ja? En, maar dat weer, dat video, dat weer ik heel bijzonder natuurlijk voor u. Maar dat weer ik, dat zei hij ook. Je hoeft hier niet te presteren, je moet hiervan genieten. Je kijk goed om je heen en één Engels dan. Hè. Ja. Maar en dat is uiteindelijk als het 8 hier letters juist in 96, wie dat voor u echt de oogkleppen van de Sa naar Sa, want toen was het maar niet een doel. Maar de nijen die erbij kwamen, die is nog steeds zo. Die wieden wel met foto's bezig. Maar daar hadden wij al geen behoefte meer om. Nee. Ja. Om het verschil even aan te gaan. Dus van, ja. Maar ja, nee, het principe van 4 uur trainen en alle dagen weer hetzelfde doen. Nou ja, conditie natuurlijk, maar ook mentale weerstand en alles bijna. Dat is, ja, dat werkt heel snel. Dat ging heel snel.
Dus dat weer eigenlijk zeg van, ja, een stukje discipline en een stukje zeg van, nou, acceptatie. Zeg van, nou, dit is de manier. Zeg maar, gedaan. Ja. En dan is het klaar, natuurlijk. Ja. En die scope, zeg maar, die koers steeds goed houden, want dat is de motivatie voor, want die dagen of hemzelf, die ben misschien liederlijk saai op een gegeven moment, of net? Ja, die ben ik hartstikke saai. En dus in die zin is het ook heel belangrijk, maar het verschil van mensen. Ik bedoel, dat is het correct hoe zwerver. Hè? Ja, ik denk echt, die is echt naar voren gescoot. Vind ik altijd, ja? Zo van, ja. Want hij wie een soort van boegbeeld van het boegbeeld. team. Daar krijg je het vaandel in de hand en dat is de... Ja, en die giet direct met eigen kleppen in. Ja. En die wie ik nederig. Maar dat ergert hij net, want daar had een lustig van ooit leven en dus Jos dat. Ja, maar dat en er was er alle dagen ik mee geconfronteerd. Maar dat soort karakters, die eigenlijk vier wijs bewust. Dat is nou bewust. Dat zei ik van, ook ging de film weer omdraaien, dan is het even wat makkelijker. Maar ga je net soms oeren om die heen zitten en dan denk je van, jongen, wat een steltje mafkezen zit ik hier tussen? Ja, misschien wel. Ja, maar ja, het begon natuurlijk met Bert Goedkoop en Marco Brouwers en Harry Brokking ook wel in mindere mate misschien, maar die waren heel fanatiek en die hebben Arie Zelinger hierheen hellen. Ja. En die waren wel heel ambitieus bezig. Ja. En dat zeg ik wel dat heel ambitieus wie en maar dat het ook wel realistisch is. Want het leuke wie, die spelen dan eerst, en misschien Teun Buijs zit erbij en Ron Baudry, Pieter Jan Leeuwerik. En ik zelfs zie dan bij, als je jongste speler, bij dit basisteam, maar die oudere spelers. En toen waren we een keer op een toernooi in Bulgarije en toen kwam Zelinger, die hield alleen in het snotje. En dat werkt al een beetje. Ja, wij zien de hele titel wat. Nou, ik speel dan in de basis, zeg maar Peter Blanger en Ron Zwerver en Edwin Benne, wie er nog bij. En Henk-Jan Held, volgens mij. Die ziet nog wat zo van achter. Zo van, nou, die jongens die moeten dadelijk voort. Want wij werden beter. Dus dat wie op training, wie dat al een beetje duidelijk. En op dat toernooi, in een wedstrijd, ging Zelinger naar voren en die zei tegen die scheidsrechter 4 wissels tegelijk. Nou, dat heeft mij nog nooit meemaakt. Nee. Nooit weer 1 of 2 tegelijk. Dus en hij Elsen in de ruit, hij liet mij staan en de nijen erin. Ja. En ik weer in één keer de oudste. Ik weer aanvoerder in één keer. Ja, ja. En nou, dat is. En die oude jongens hebben nooit weer omschoen. Nee. Die winnen vanaf dat moment winnen zij de bankspelers. Dus dat weer ook wel heel confronterend, ja. Viel dat toen ik zag? Dat is een heel belangrijk moment geweest. Als die ja, niet... nou toen wie ik niet, omdat ik als in de steenblauw wie ik aanvoerder. Maar uiteindelijk wie Peter Blanger de aanvoerder. Nou, dat wie wel duidelijk. Maar dat wie doen wel ja, dat borrelde de hele titel wat, ja. En dat ben ik van die dingen die binnen dan bevestigd. Het is wat dat betreft is het heel mooi om dat te filmen bij de training. Zeg van nou dit wordt het niet lang meer en dan speelt die. Nou komt die. En die kent het meer. En dat begint vaak bij blessures, of ik heb pijn in de hollen, of weet ik het wat, al die van die lietse dingetjes. Nee, maar dat is het. Ja. Dus dat wie eigenlijk een 1-2'tje. Ja. En dat werd in één keer bevestigd. En dat wie eigenlijk wel mooi. En daar wie er ook wel goed in. Dus de twijfel die soms lezen liet, zo van nou, dan is er dan net dat wie in één keer wie die omdraait en het vertrouwen krijgt dan. En dan is het in één keer. Ja, en had dan net een neiging om op een gegeven moment als dan op die positie zit, is eigenlijk dat die verste plak in het team veroveren hast. Daar is dan toch steeds hoe die schouders van wat komt er achter ja, maar dat is net verkeerd. Maar dat is vaak in de training, hè, is dat zo. Ja. En dat wordt dan, daar hebben ze het uitvochten. Ja.
Maar dat wist dat jij bij topsporten en dat vind ik net vervelend? Nee. Nee? Nee, maar dat is, ja, dat mag ik leren, hè. Ik zet even deze RSO-stel, ja, want die doet hier niks. Ik weet net dat het onder het bakje luidt of onder het ding luidt, maar ik probeer hem even in een oorstapcontact. Want ik vind je net warm. Dat is hier ook net warm, nee. Ik probeer hem even weer. Dat is de koelkastiepen. Ja, die zit op een liskierke. Die sluit net goed, die koelkast. Nee. Zo. Want, Oh, kijk, het zit hem in die draaiknop. Ik ben een sukkel. Daar zit het helemaal net in en dingen. oh, Zet ik hem even weer op. En dan doe ik hem even opnieuw, jongen. thermostaat of zo. Ik zit je wel nog voor je. Ja? Ja. Ja. Was de bankje pakken? Ja, nee. Of was het maar worst? Was ik wat drinken? Of eten? Ja, dat het? Ja. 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 Nee. Ik voel naar niks. Nee? Nee. Oké. Ik heb van een beetje even een pastaatje maken. Dus dat we. Ik dacht al van ik zie wel niks krijgen, dus ik heb er al rekening van. Nou, dan krijg ik niks. Dan zeg je dat ik kan horen. Ik wil nog een koffie hebben. Was het ook net nog een koffie? Ja, lekker. Dat wel, oké. Ja, dat is altijd lekker, hè. Maar nee, wat dat betreft, hou je het wat vol dan? Wat zei? Hou je het wat vol dan? Juster, hast het mooi vol houden? Ja, dat gaat... Maar net sliepen? Of Nou, ik ben... maar lekker blijven, maar kijk hoe is het juist. Ik ben van de morgen om 8 uur ben ik op bed gekomen. Ja? En toen ben ik voort in slaap van, dat gaat best. Ja? En toen had ik 4 uur ook geslipt. Oh ja. Dus ja, dan is het wel vol te houden. Zie je, Ja. de beste tweede nog maar, hè. Misschien bij nacht nummer 3 of 4 of 5 dat het Ja. moeilijker wordt, maar dat zullen we dan wel. Ja, misschien wel, ja. Dan ook gaat het best. Ja. En als ik net volhouden, ging ik aan gewoon sliepen. Dan praat je met Tron en ging ik op de bank liggen. Ja, nou dan scroll het maar even op. Dan wat voor vragen. Oh, ja, ik zit al te zien. Dat is allemaal aan de View Tour. Als derde viel het als je Ja, samen dat is 3 keer. 1, Ja, 2, 2, 3. Nou, wacht even. Ja. En dan komt hij zo weg. Ja, Ja. ja dat is gelijk. En En dan de- maken we daar dus, schiet Ja. maar rechts in. Ja. Nee, meer naar links, meer naar links. Oh ja, daar, ik zie hem al. Ja. Die ging nou 2 keer, 3 keer, 4 keer. En dan gaat er even op. Oké. Ja. 1. Vier keer en dan hadden we erop. Ja. Ja. Doet er al wat? Nou, een beetje. Ja, die horeca heb ik traag op gang, hè? Maar die doet het nou aardig goed, dacht ik. Ja, deze doet het nou goed. En dan ga ik nog een... Neemt een soort stroom, toch? Zeiden ze altijd. Of nee? Ja, maar ja, goed, we hebben hier een NAM-station. Oh ja, dat is weer. Die wordt maar voor de energie schrijven. Oh ja, koffie. Maar ja. Nee, maar soms dan denk ik wel eens van hoe alles dan geen keer, no? Dan zat mijn Zeeling en dan zei ik bedoel, hij had er ook zo'n uitdacht. Hij wil ik al winnen natuurlijk, zo simpel is het. Ja. Het is hem ook nooit elkaar. Ik bij de dames net, bij Amerika. Nou, dat is ik had er 2 keer de finale gewonnen. Ja. Of hij had 2 keer zilver gewonnen. Het is maar correct bijzonder, hè? Ik ga weer iets net goed in van met een koffie. Nee, dit is wetterig. Ik ga hem verkeerd erin gooien. Sorry. Oké. Krijg ze naar je. En uiteindelijk
had hij nooit een gouden medaille wel? Nee. Dat ik sneu. Ja, dus dat wie bij die Amerikaanse dames wie dat zou natuurlijk. En, en daar hier wel de mogelijkheden Ja. voor dat wie eigenlijk, hè, want bij de heren wie dat programma eigenlijk ja, helemaal klaarmaken om goud te winnen. En dat wie bij de dames ook zijn. En bij de heren is het vol lukt. De heren hier doen altijd de Russen achter zich. En bij de dames Cuba. Ik. Maar goed, dat is een 2 keer is het hem net lukt, zeg maar. Nee. Nee. Zo hard is het. De Ja, sport. ja. Vind je dat net sneu voor hem? Ja, nou ja, ik nee, maar ja, die medaille is hartstikke mooi. Ja. Maar ik heb dat, ik draag dat ik op aan hem. En ik Ja. on Els Nien, Ja. die daar om mij die heeft. Ja. En dat is net alleen nog de verdienste van Joop Albeda. Nee. Nee, absoluut niet. Ik heb wel eens ergens lezen of je naam en Joop in die zin ik net eens. Dat wie net een soort messias-achtig figuur Saad Zelingen dat weer. Nee, maar goed, dat is Je dus... dulde een Joop Albeda, dat weet meer haast. Nou, Overdroog sommigen, nou. nou, sommigen, ik respecteer hem wel, ja. Maar dat net als niet inderdaad, nee, dat weet ik. Ja. Maar ik weet ook dat is bij Zelinger ook wel een beetje zo. Ja. Maar dat Zelinger is natuurlijk, dat wat ik zei in het begin van het verhaal, dat hij daarbij kwam, die discipline natuurlijk een heel groot issue. Ja. Om drempels door te gaan. En, Ja. Maar toen waren wij 20ers. Ja. En wij zijn nu, het zie je hier later, ben wij 30ers. En dan had je een hele horen, ja, en wij zijn Nederlanders, ik nog eens een keer. Dus wij zijn net Amerikanen en we zijn geen Russen, we zijn Nederlanders. En dat steekje, ik denk dat hij zich daar, of in vergist had is net het goede woord, maar dat had er net omaatje kennen. Dat laatste steekje kwamen we er net bij. Je bent net discipel genoeg, net volgzaam genoeg. Nou, ik denk het. Ja. En Joop, ik denk dat Joop meer op het persoonlijke vlak bezig wie. Hè? En wat minder op discipline, maar wat meer op persoonlijk vlak. En hij zei, dat zei dan altijd wel grappig, hij zei als ik na de training, dan neem ik tol van problemen met mijn hoesta. Dat denk ik hoe kan ik die problemen oplossen? Ja. Nou, en voor een stuk als zei zoon, hij zei maar een oplossing. Oh, ik maak even zo, dan maak ik even zo. Oké. En voor die horen 3 of 4 jaar, denk ik, dan maak ik even met lachen naar je denken. Ja. En dan kwamen de maas weer op de training en dan hier 12 oplossingen. Ja. En dan hier de jongens weer naar huis. Hoe staan met 12 problemen. Ja. En dan, dat wie eigenlijk zijn uitdaging. Ja. En bij Zelinger wie dat gewoon één ding. Ja. No? En, Een soort monomane visie van samen ja. en de ja, manier dingen en gebeuren, wat dat minder is dat je persoonlijk, ja. in de pas blijven. Ja. En ik denk dat dat ook een verschil van visie is ja. En daarom zeg ik van, we hebben allebei Nederland. Ja. Maar wij weten wat dat betreft, wel qua leeftijd ben wij wel wat ouder worden. En we zijn ja, toch een Nederlander blijven. Ja. Ja. We gaan wel een stap maken. En dat we eigenlijk ook het leuke bij in Italië vond ik ook altijd, ja, dat het leuke is eigenlijk, dat zeg ik ook altijd, sport is dergelijke, is cultuur. Ja. In Amerika is sport ook cultuur. Ja. En bij u in Nederland is het geen groot cultuurgoed.
No? Vind ik. Nee? Nee. Net zo. Net zoals daar. Omdat wij als Net publiek... zoals daar. Omdat het publiek de Ik zeg helden dat het minder verkeerd vereert? is. Nee, maar omdat het publiek de helden minder vereert? Of omdat de sporters net fanatiek of net rechtlijnig genoeg zijn? Wat is het cultuurverschil? Misschien allebei wel. Ik denk dat... en ik praat alleen nog maar over het volleybal dan, hè, want daar kan ik het best over oordelen. No? En als ik dan, wat ik mij maken ga in Italië, wie dat een heel groot ding. Als je 15 of 16 hier bent en je bent een talent, dan krijg je dan de squallen is verder helemaal niet belangrijk en dit is niet belangrijk, niks is belangrijk, alleen maar sport. Ja. En dan krijg je de kans. No? En alles wordt in het belang van de sport wordt regelen. Hè? Ja. Of het nou squal is, of een auto, of eten, of alles zit in het belang van de sport. Ja. En dat is hier oors. Nou, wij zijn soms wat nuchterder. En in die zin is het misschien echt wel het verschil in beleving qua zwerver of graver of postula. Ja. No? Ja. En dat denk ik dat het echt belangrijk voor u is. Maar ja, goed, dat is... Maar hebben wij geen zin om die getalenteerde sporters die auto en die hele begeleiding te gaan? Of kennen we dat net wel omdat er net genoeg publiek is dat genoeg geld te verroer had? Nou, er is geen draagvlak. Draagvlak denk ik in net altijd in... hoe heet het? Nou ja, het geld, hè. Ik bedoel, dat komt altijd weer om een hoekje natuurlijk. Ja, maar uiteindelijk komt het geld bij het publiek bij. Ja, direct of indirect. Ja, en bij, de eerste keer dat ik in Italië kwam, toen zeiden ze van nou, wij zullen net kampioen worden. En toen dacht ik van nou, waarom kunnen wij niet kampioen worden? Nou? Want ik kwam in een team waarvan ik dacht van nou, waarom kunnen we nog niet kampioen worden? Ja. Nou, dat wie al lang van tevoren, wie dat bij wie ze spreken, zei van nou, die had de beste spelers en die strijden ervoor. En misschien wel 3 teams, maar nummer 4 en 5, dat is, die komen net, die hel je dat laatste stukje. En dat wie ik vaak zei, en vaak wie aan het begin van het jaar worden de spelers al wat uitzuttelen, zo van nou, dan doe je sterren in de zak. Dus dan werd ik wel eens, en dan kwam de televisie erbij, zo van nou, dan speel je hem sneus en je hem snijs en dan zenden we dat uit. En, dus dat weer een heel ander verhaal eigenlijk, dat weer meer, ja, dat is meer managed. Ja. Is dat nog zo? Want in Nederland is volleybal natuurlijk had een enorm soort belang verleend, zowel als breedte sport als in de top. Nou ja, weet ik niet. Ja. Het is wel, ja. Nee, het is wel zo, maar het is, vaak is het eerst presteren en dan komt de belangstelling, hè? Ja, maar nee, wat ik eigenlijk zit wil van, nee, dat klopt natuurlijk wat steeds, maar de volleybal is nou in de breedte minder mensen in Nederland. In de tijd dat ik 15 weer met Triumvera spelen, hingen wij een jongenscompetitie van 14, 15, 16 hier, wat alleen naar Noordoost-Friesland weer. En daar winnen wel 10 jongensteams, werd wij op voor u redelijk niveau zien op volleyballen kon. En nou bij u in de Riep hebben wij die vereniging DSVS, wat op bal staat. Ja. En die hebben nog 3 jongens ook in de jeugd zitten. Ja. Die kunnen het niet eens met een jongensteam op de been. Nee, maar dat is... Dus in de breedte is die sport volop in de grut. En in de top, de beste volleyballers, die staan net zo aan de top als Sadjem dat staan. Ja. Maar eigenlijk is mijn vraag is dat een Nederlands verschijnsel of is dat in Italië bijvoorbeeld nou echt zo? Wordt er nog steeds op topniveau volleybald en worden er miljoenen verdienen door de tops? Of is dat eigenlijk iets zaken? Nou, dat geldt is daar niet meer zo als dat het wie. Maar ja, ik vind altijd... Ik zeg altijd van, dat het in Italië cultuurgoed is. En
Maar zat in die tijd in Italië die sport beleefd waar dat volleybal, zo werd dat daar nou nog beleefd? Ja, absoluut. En waardeerd? Ja, absoluut. Like als Formule 1 of voetbal of rugby. Rugby is een hele grote sport in Italië. Wielrennen? Basketbal, wielrennen. Dat ben al ja, je hoeft net vereerd te worden of zo. Zo bedoel ik het, hè. Maar ze vinden het mooi om het... ze vinden het mooi om te zien. Ze komen daar ja, brood en spelen, zeiden ze wel. Maar ja, ze vinden dat heel belangrijk om ik ben een paar weken Nou ja, die andere geleden Romeinen geweest. in hun arena is natuurlijk al Ja, dus- en de spelen. Ja, Ja, ik ga les naar die films, joh, de Gladiator. ja nou, dat is net voor niks in Dat is Italië. een beetje het principe van die... ja. Maar uiteindelijk... ja, het is daar een beleving. Ja. En net dat het beter of minder is, of zo bedoel ik het net. Maar ik vind het wel prettig. Ja. Ja, Nou, voor de sporter is het wel beter, Ja. natuurlijk. ja. Ja? Ja. En ik viel me er ook wel thuis. Maar het brengt ook wel weer wat druk, maar het moet wel presteerd worden. Ja. En ik wie er dan als boetelander, nou, ik ben als een van de eersten ben ik voortgegaan. Maar het was wel heel duidelijk zo van, als het net presteert, dan wist je de eerste die voort is. Ja. Dus dat is ook wel heel duidelijk. Ja. En is dat prettig voor jij? Nou, daar heb je geen moeite mee. Nee. Nee. Dat vond ik net verkeerde druk. Nee. Maar dat was wel heel duidelijk. Ja. Dus ja, van ja, dan hel je een oor op. Ja. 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 Wanneer wist En je dat, niet- ze wanneer mochten wist ik je 12 gaan, no? Het is 12 boetelanders maximaal per team. niet? Ja. Dus, wat zei ze? Wanneer? Wanneer ben je heen gegaan? Dat wie in 89. Oké. Ja. En dan was de eerste van die Bangrasclub die het zei van de groeten? Ja. Ja. Hoe je dat? Nou ja, dreig. Ja. Nee, daar heb ik wel eens wat scheve geschichten van Hoorn. Hoe ging dat? Ik bedoel, de beslissing. Hoe kwam je op die beslissing? Nou, ik het hier daarvoor ik al wat contact. Gavi Saltarelli, dat wie een spelverdeler, ik kist net misschien, maar die spelen bij Reflex Kampen. En dat wie een Argentijn. En die hier weer een beetje een avital mannetje. En die kwam hier te spelen en die vonden het fantastisch. En die hier wat werk en nou, volgens mij een relatie, hartstikke mooi. En die bellen mij op een gegeven moment op. Hij zei van, er zit bij Modena zit Velasco en dat is ook een Argentijn. Die had letterlijk het nationaal team in die tijd dat wij van Italië wonnen, zeg maar, in de gouden tijd van ons. Wie hij coach van het Italiaanse nationaal team. Maar goed, we doen nog een clubteam Ja. en die heeft wel interesse in mij. Die heeft mij eens een keer jong. Ja. Dus dat was hartstikke mooi. Nou. Dus dan moest Maar ik had ja, kom maar. Je binnen maar een club topspelers zit je in die Bangrashal. Ja, Je weet in Italië en Amerika wat groot geld verdienen. En Ja. je zit een minimumleen, denk ik, ongeveer, zowat. Zit Ja, je minimumleen. daar te zwitten. ja. Wie dat wel eens een discussiepunt dat je nou ja, en daar is met elkaar zit te praten van god jongens, wat doen we als er dan ontgetrokken wordt? Nee, had we meer een gentleman's agreement. Zo van nou, wij doen dit. En op een gegeven moment, wie het zei, dat wij kregen altijd een contract voor een jaar. En dat wie minimumleen. Ja. Nou, dat wie, en het wie ook de afspraak al jaar hetzelfde. En nou ja, er kwam op een gegeven moment er wat een kink in de kabel. Want ik hier op een gegeven moment al eens even wat leenstrookjes jongen van Noor. Ik denk van nou, dat klopt ook net. Ik zit nooit in een oortje strookje. Nee, maar die zei ik wel lezen. Oké. En dat wie toevallig dat ik hier het minimum leen. Ja. En dan hoorde je hier haast het dubbele. Oh ja? Ja, maar dat wie ik met afspraak. Ja.
Dus dat gentleman's agreement, dat wie bij mij in één keer ook voort. Toen viel ze ja raar En toen bedond. zei ik van nou, dan tjen ik mijn contract uit en dan ging ik volgend jaar voort. Ja. Nou? Maar had je net zo van, vrienden, waarom gebeurt dit? Ja, had ik wel vregen om Ja. een manager en die zei ja, maar ja, nou ja, allereer, er begon al wat te rommelen natuurlijk. Maar uiteindelijk, het wie net ja, eerlijk. dat praat, maar dan viel je toch verred. Ja, dat Je wie net ging eerlijk. zo'n soort secte in. Ja, En dan Jos, van ja, die krijgt God door die twakjes vol als ik. ja, Dan viel ze bij de poort na. ja. Nou ja, dat is ook zo. Zit de bal niet in broek Maar te dat wie nou eigenlijk trainen. nog net Van, zozeer het probleem, ja? Nee. Het wie ook een beetje een combinatie van, ik wie 26, zo'n beetje. Dus ik wie in Van Oosten, dus ik wie zei van nou, en we hielden uiteindelijk het minimumloon. ja. Maar zit er ook, Ja. een gentleman's agreement van wat er ook gebeurt, wij bezwijken niet voor het grote geld en wij gaan net voor? Nou, dat wie dus, Zelinger, die kon er ook wel aardig mee omgaan. En die zei op een gegeven moment zo van nou, als je dit afmaakt tot 92, dan verdien je na 92 2 keer zoveel Ja. als dat je nu verdient. Ja. Nou, dat was, dat wie zien manier van, om Ja. het spul bijnamen te houden. Ja. Maar ja, dat wie doe, nog 3 jaar verder. Ja. Nou, van mij dan. En dan wist al 427. En ik wie 427, dus dat wie 1 en 1 is 2. Dus ik denk ik van ja, dus, en ik kreeg de uitdaging. En ik ben eerlijk zijn, ik ben naar de bond tag in. Zei van nou, zo, ik heb een contract omween gekregen in Italië. Maar ik zei van, ik wil je met een commerciant. Ik zei, ik kan daar 3 jaar, kan ik daar tekenen. Nou, ik wil hier ook wel voor 3 jaar. En wat zit het in oor? Ja. Nou, dat wie hetzelfde, 3 keer hetzelfde. Ja. Dus 3 3 keer keer minimumloon. minimumloon. Ja. Nou, dat is verder geen probleem, maar dat wie dan duidelijk. Ja. Nou, dan, Als- maar ja. dat wie net, trouwens net 3 jaar. Ja, 3 keer. Net 3 jaar vast, maar 3 keer in. Wie het. Ja. Per jaar zien we het weer. Ja. Nou, ik zei dan is het van mij de keuze makkelijk, dan ging ik voort. Ja. Nou, dan. Dat wie ik zo makkelijk? Of had hij nou Ja, nee, dat is voor mij van? doen makkelijk. Nee, Oké. dat ik al. Ja, nou ja, uiteindelijk weer het wel makkelijk. Ja. Ja. Ja, dat zag ik het wel in de Holland. Ja. Ja. En plus het feit dat ik En dan zit maar Ronald Zoutspot in de auto. En dan zei hij van, nou, ja. Nou, die joeg mij gelijk. Ja. Maar er was een periode die joeg mij geen gelijk. nee. En nou ja, ik zei, ik tjen gewoon mijn contract uit. Wanneer eindigt het? Nou, dat eindigt in augustus. Nou, dan bleef je tot augustus. Ja. Nou ja, en dan moesten we nog wat toernooitjes afdraaien en wat trainingjes. Nou, dat was wel eens wat lastig natuurlijk. Maar ja, het is het beste wat me ooit kwam is. En En viel er- eigenlijk is het echt het beste voor het hele Nederlandse volleybal geweest. Want achteral, hè? Achteraf. Net dat Ja. het mijn ding is, maar dat is wel. Dat was dus weer een drempel verder. Ja. Omdat je uiteindelijk, je kan wel steeds in het hok blijven, Ja. maar het moet in de wedstrijden gebeuren. En dat weer het mooie in Italië, want er is nou 2 wedstrijden in de week. Ja. Op hoog niveau, het hoogste niveau. Het wie de beste competitie van de hele wereld, zeg maar. Dus dat wie uiteindelijk, hoe mooi wordt het haar. Ja. En dat is eigenlijk, ja, dat wie wel even een dingetje natuurlijk op dat moment. Maar ik ga gewoon mijn contract, dus dan is dat zakelijke en het emotionele, wat ik dan van meneer Zelinger geleerd heb, dat wie heel handig dan. Ja. Nou, ik zei, ik doe gewoon mijn contract. Ja. Dus dat was eigenlijk voor Zeelingen geleerd. Nou, uiteindelijk om wel. mooi zoiets om te gaan. Ja. Ja. En, maar goed, dat is, en nou ja, een jaar later toen gingen Peter Blanchet en Rob Graven die gingen naar Sicilië toe. Ja. En later had Rob Graven zijn vrouw er nog. Oh ja? Ja, dat is er nog steeds, maar goed. En Zoutsma is voor het gaan? Die is daarop gegaan naar Duitsland of zo. Die is naar Duitsland.
Milvertshoven is die gewoon. Ja. Dus dat is, maar dan, en dan vliegen ze uit. En dan uiteindelijk... Viel dat op dat moment voor jou als dit is einde Nederlands team en ja, als nou, want dat wie de keus, hè? Want dat wie of... Hè, want het Nederlands team wie geen clubteam. Nee. Dat wie gewoon Nederlands team. En het viel de extra van nou, ik hoef net meer weer om te komen. Of ze lieten meer in, maar dan is eigenlijk ik de voorwaarde van nou, dan komt ze dus net meer weer om. Viel het als een gesloten deur? Ja, dat weet ja, daar hik ik net in de holle van. Nou, dan bleef ik lekker in, of lekker. Maar dan bleef ik, ik kies voor Italië. Ja. En daar ga ik heel duidelijk voor kiezen. Dus dat wie eigenlijk, ja, en op het moment dat je dan die keuze maakt, dan is dat klaar. Ja. Als je dat in de holle maakt, vind ik tenminste, ja. Ja. En dat is, ja, dat is heel, ja, als dat één keer Safir is, dan is het klaar. Ja, dat, ik weet niet. Wat voor soorten bedragen staan er op die linkstrookjes in Italië? Ja, is het voor een miljoenencontract of gaat het om een paar ton of om een knap salaris? Miljoenen lires. Nee, maar is het... Ja, Volgens mij geen bedrag, maar van mijn voorstellingsvermogen... Ja, tonnen. Tonnen. Ja. En dat is... En dan bij de ene vereniging is het wat meer en wat minder. Ja. En soms is het dollars en soms is het marken. En soms is het lires. Nou, ja. Ik zei nog wel eens, ik had een mooi sweetje lires. Ja, daar ken je niks mee natuurlijk. Nee, flauwekul. Maar het is goed betellen. Maar dan wist, het is goed betellen. En op dat moment had ik een soort plan van... Had ik dit een periode doch en dat goed doch. Nou, dat ik wel een beetje zo van, nou, ik moet nou zien, want ik hier verder niks. Ik geen baan en minimumloon natuurlijk. Maar ja, volleybal, wanneer houdt het op? Nou, hier is 30. Ja. Dat ik al een beetje zo van, nou, dus ik ken nog fjouwer hier, dat weer een beetje, nou zo. Dus, ja, daar heb ik me wel wat op voorbereid. Zeg van, nou, dat zag je het ongeveer. Ja. En uiteindelijk, als je daar binnen, dan is het echt wel mooi dat je dus uiteindelijk je helemaal concentreren kan op dat volleybal. Want dat wie... ze regelen alles met het huis en met de auto en ik hier een heel oud ding, daar net van. Maar nou, dat is echt nog een verhaal. Want ik zou eerst, het hier daarvoor hier contact met Modena, met die Gabi Saltarelli en die Argentijn Velasco en dat ging net terug. Oké. Maar dat wie al in geheim is wie dat, dus dat is ook nooit een voeten kan op dat moment. Dus dat wil ik helemaal niet in vragen. Nee. Dus, en het hier erop, toen hij Santo Parma, Maxi Cono Parma, dat Parma is dat dan, belangstelling van mij. En die waren heel direct, die kwamen hier gelijk in, de manager en contract en zo, en ik moest daarover nadenken, maar die kwamen echt persoonlijk hier naar Nederland daar, en nou. Dus dat wie heel serieus. En zo, nou, dat wie echt. Nou, ik hier dan wel een mooie zaakwaarnemer, zeg maar. Want ik die alles zelfs, maar ik moest wel iemand hebben die even een beetje wat de contracten wat nice en weet ik het al weer. En dat weer een heel mooi mandje, dat weer Wietsema. En die Wietsema, die werkt altijd voor de Belastingdienst van buitenlands belastingplichtigen. En dat ziet ergens in het zuiden van Nederland of zo. Dus die wist correct van de hoed en de rand. En die wie 64 geweest, die wie 70 zo'n beetje. En die begon van hemzelf. En die adviseerde steeds maar de mensen die op het boorland werken en dan weer in boeten de grenzen en nou ja, geld verdienen voor orenvleermaatschappijen, piloten of wat dan ook maar. Nou, hoe ga je daarmee om?
En nou, dat was voor mij eigenlijk een beetje hetzelfde. Zo van, nou, dus die liet ik dat zien. Nou, wat vind je hiervan? Nou, dat is hartstikke mooi. Dit zinnetje is heel belangrijk en dat is, nou, zo. En, nou. Ja. Dus, en dat ga ik tekenen. Ja. En toen ben ik erheen gegaan en toen zoek er heen om even een zien, een mooi hoeske of zo. Waar ik kom te ween en weet ik het wat. En ik kwam daar en toen zeiden ze van, ik ga naar terug. Oh. Ja, nee, we hebben een probleem. Nou, ik zei, dat is echt wat. Dus ik zie er op vliegveld en toen wist ik, nou, wat dan? Nou ja, het was dus, 12 boetelanders per team. En er was één belangrijke schakel, dat wie Toffoli, dat wie de spelverdeler, dat dat is een Italiaan. En die op het laatste moment zei van, nou, ik ken van meer helpen en ik naar Treviso daar. En dat was 2 weken voordat de competitie begon. Ja. Dus toen zei met de hand niet hier, zei je niet meer. Nee. Geen spelverdeler. Nee. Dus, maar ja, daar zei hij wel mij allemaal prijzen. Dus zij moesten in één keer, hij zei, de manager, die gaat nou, die bleef hier op vliegveld, die gaat nou terug naar Amerika en die helpt Jeff Stark op. Dat wie nu, de spelverdeler van het Amerikaanse team. En, oh, nou ja, en ik dan? Ja, dan krijg je een geld en dan kun je naar huis gaan. Ja. Nou, ik zei, dat is ik vreemd. Ik dacht, dat ken het. Nee. Nou, en toen zeiden ze van, nou, dan heb ik nou een team hier in Monte Chiari. Ja. En daar hebben we contact met hen en die willen daar echt graag gaan. En onder dezelfde voorwaarden, hetzelfde contract, nou, hartstikke mooi. Dus toen uiteindelijk ben ik daar bedaren. Nou, hartstikke mooi. Dus dat weer een beetje, toen kwamen we in één keer van het hele circus in Italië, zo van hoe je dat hier al hier. Ja. Maar het was wel heel correct al hier en ze hebben alles goed regelen. Dus ja, dus dat wie ik even van in de achtbaan, van links naar rechts. Ja. Maar het is al even goed kwam. Ja. En ik had letterlijk nog met Jeff Stark spelen in Milaan. Ga ik nog niet spelen. Dus dat werkt nog wel grappig, dat soort dingen. Maar nee, dat is ja, nu weer hoe dat dan al reageert inderdaad. Maar ik ben wel heel blij dat het uiteindelijk dat ik er een schofje spelen ga. Ja. Hij heeft natuurlijk een ontzettende grote cultuuromslag. Ja. Van die vreselijk deprimerende bankgrashal, maar dat niemand ziet nooit daar in Italië. Maar had ik een speel je daar ook oors? Had ik accentverschillen in het spul of in? Ja, en als je Italië is natuurlijk Het Italiaanse voetbalelftal spelen er ook meer oors als het Nederlandse voetbalelftal. Maar haast dat soort verschillen in het volleybal? Dat zit wat dichterbij in, man. Mm-hmm. Die ben er wel. Mm-hmm. Maar het is heel belangrijk van wat voor soort spelers ga je natuurlijk. Maar bij de Amerikanen, dus dat bankruisschool, dat is gebaseerd op Amerikaanse school. Dat is, uiteindelijk is dat een soort discipline en een oerenmeidje en een beetje wat, als je 4 uur traint, dan beziek je bij 4 uur een hele uur te trainen en door die horen dat dan je bij 4 uur trainen en zo. Dat is, maar bij Italië winnen ze wat toeker, vond ik altijd. In wat voor zin? Nou, gewoon bewuster met tijd omgaan en ik vond ik echt wel mijn systeem en ik wel dat ze nou net die strijd zo van meer of zo dat we altijd zo van 12 hele uren trainen. Mm-hmm. En dan ongeveer weer even wat eten en dan weer even 3 uur trainen. Zo. Maar nooit trainen heel of 4 uur trainen of zo. Dat kwam eigenlijk net voor. Nee. Het was altijd arbeidsrustverhouding die eigenlijk heel erg
belangrijk. Ja. Dat heb ik trouwens op het CIO's ook geleerd trouwens. Van Henk Gemser, van het trainen, daar ben je net altijd beter van. Ja. En dat klinkt altijd wat raar natuurlijk, maar je knapt op van de rust. De Tour win je in bed, zei Zoetemelk, toch? Ja, dat is zo. Ja. Dus uiteindelijk is dat, en daarom is training wel heel belangrijk, maar de andere kant De rust is volle belangrijker. Ja. En zeker als je 2 wedstrijden in een week op Ja. dat niveau. En Ja. Dus zij gingen daar oors mee om. En, Ja. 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 Dus dat vond ik wel een verschil. En ja, en qua beleving, hè. Ja, tuurlijk, die duffe bankerashal, ja, dat wie op een gegeven moment ook duf misschien, maar aan de andere kant, ik zeg ik zoet daar weer roer aan. Nee. Want het ene keer net zonder het door. Nee. Dat weet ik ook. Dus het kan nooit op een makkelijke manier. Of zo. nee, maar dat is in retrospectief, als het waarom Sjoerd. Maar op die periode dat we in die bankerashal zit, wist toen net dat die medaille überhaupt winnen zit. Wist ik net dat vette contract in Italië eronder komt. Dan wist eigenlijk maar één ding. Ik zit hier van man die dat vreet. Ja. En dat is dus het wat ik niet eens zei. Dat is voor die zelfsdorst. En dat is thuis van, nou, wat heb ik nou jood? Wat heb ik nou jood in? Dan zit hij in die auto weer waarom naar Snitsta. En dan zit ze van, nou, ik ben de 4 roekers west, maar hè, zo. Ja. Nou, dat is net een bevredigend gevoel. Dus op een gegeven moment, ja, wat is belangrijk? Nou ja, dus wat heb ik jood geleerd, bij wie we spreken, en wat heb ik beter in? Ja. Want het perspectief, het doel is wel heel helder, maar dat het doel hellish is natuurlijk maar zeer de vraag. Ja, maar dat doel, dat hiek nooit zo vier van mij. Nee, hè? Nee. Dat denken ze al, ja, maar het doel... Ja, het doel weer goud in Barcelona. Nee, nee. Nee? Nee. Ik zie het volle tijd erbij altijd. Ja? Ja, ik zie het meer in weekend te denken soms. Van nou, beginnen hoe zou je weekend gaan we naar een toernooi in Argentinië of zo. Of we gaan naar, weet ik het wat, of de World League. Hè? Die doe ik dat wie ik wel mooi trouwens. Hè? Op een gegeven moment kom je dan, met dat bankersverhaal, kom je echt in die World League. Ja. En dat wie uiteindelijk echt wel een mooie, dan is een thuiswedstrijd en een uitwedstrijd. En dat die Cuba en Argentinië is erbij en dan is Japan en dan is dus dat weer, ik mocht ook graag reizen, dus dat vond ik nooit zo'n probleem. In dat vleertuig. Ja, nou ja, maar ja, dat... Deze? Nee, Nee, nou ja, dat jette erbij, ja. Maar ik ben net de enige, hè. nee oké. Wie nog eerder dat? Maar 14 de oren in een vleertuig naar Tokio. Ja, nou ja, dat is ook ook zo. Maar goed, dat is nog een keer zo. Dus wij zitten wel een soort in het keukentje bij de stewardessen. Ja, dat is is een goed excuus. Ik heb te lange benen en ik moet even bij de stewardessen kijken. Ja, maar die heeft van die klapstoeltjes, dus dat is vol mogelijk natuurlijk. Ja. Dus nee, dus nou ja, dat jet er ook bij. Maar dat zei ik, van ik mocht, ja, of in de beurs of zo, ik mocht er wel graag om je heen zien. Ik vond het altijd wel mooi. En natuurlijk zit er ook wel een soort aan mij, dat denk ik, goh, wat zit ik hier krap. Nou, tussen 2 Japanners in Alvoeren naar Tokio. Ja. Maar dat vergeet je dan wel, dat ben je samen weer kwijt. Maar Italië wie wel mooi, erg mooi zelfs, maar weer net een soort van opluchting ten opzichte van hele vervelende bankras hier. Dus zo reageert er net op elkaar. Nee. Wij hielden dan echt wel clinics weer en er waren ook wel weer wat leuke dingen. En we hielden anderen ook wel. Hè. Ik bedoel, bij die ene keer wat beter op zit dan bij de oor. Zo simpel wie het ik. Dus dat, en wij gingen altijd weer waarom naar Snits. Dus dat vond ik echt wel prettig. Dus dan opnieuw even een pilsje helly bij de draai of zo. Dat zie je er dan ook bij. Ja. Dus ja, dat ik wil weer relativeren. Zo van ja, dat vond ik ook altijd wel prettig. Even een beetje afstand. Maar ja, we gingen door die doelen, dat net een 4 voet is. Ik hield altijd wat dichterbij als fjouwer hier. Ja. Dat wie voor mij 4 te lang. Ja, dat pleegt dus net die moord van die gouden medaille in Barcelona. Zat er ons zwerven, zei. Nee.
Nee, ik ging meer, bij wijze van spreken, van maandje naar tiesje. Ja. En van tiesje naar waasje. Ja. Ja. Dus volle dichterbij. Dat wie volle... het leeft ook prettiger, vind ik. Koest, dus je was natuurlijk op dat moment, ik leefde iets genoten. Of dwarpsgenoten of familie die het, op kantoor zitten of die het een creatief beroep hebben of kunstenaar binnen of maakt het natuurlijk wat het is. En daar spiegelt je natuurlijk altijd wat aan af. Althans, je zogt naar het verschil tussen je eigen leven en een oorzienleven. Ja. Voelst je die eigen leven op dat moment spannend en bijzonder omdat je in de topsport ziet? Of vond je het eigenlijk heel saai omdat je heel monomaan in je denk bezig was? En die oren die hingen eigenlijk volle vrijere dagen als hij. Een volle vrijere dagindeling als hij. Ja. Nee, ik vond het wel bijzonder op zichzelf, ja. Ik vond het wel bijzonder. En ja, ik weet niet of ik het altijd vergelijkt heb, mijn oren. Ik vond het wel bijzonder in de zin van, ja, dat we direct bij wijze van spreken, dat is gewoon, nou ja, alles wordt regelen hè. Het is echt een beetje, daar wist ik wel wat verwend. Ja, als je naar Schiphol gaat en de tickets die lezen, de kleren en de koffer, die moest zelfs inpakken, maar ja, die moest ik zelfs sjouwen. Maar ja, er is een soort wel regelen. Ja. En de sporthal is hier en de benzinekosten die kwamen. En ja, het zijn al heel veel dingen daar ben ik wel een beetje verwend worden. Ja. Dus in die zin is het wel, het is net een gewoon leven. Nee. No? En dat wil ik net gewoon op een gegeven moment, omdat het uiteindelijk nooit oorsdien haast. Nee. Ja, behalve dat hier dat belanghorst in de fabriekburgers. Maar... Jawel, maar ik keer wel een paar vrienden die zo nou en dan wel eens even die te plak zetten en zo. En wat dat betreft, mensen in snits ik wel aardig, vind ik rechtstreeks en kunnen ze die wel te plak zetten, vind ik soms ja. Ja. Ja, vind ik dat het... Maar dat kist ik negatief uitlezen. Dat is ja, maar ik heb gebrek aan nooit waardering. meer als minder veel dan Noord. Nee, oké, maar te plak zetten, dat kan gezond wezen om die zelf even te relativeren. Maar dat gebrek aan waardering wezen, was die in Italië zo lekker vindt. Nee, maar net dat ik het altijd lekker vind of zo. Nee. Net, want daar zie ik net, ik hoef net op een voetstuk of zo. Nee. Nee, maar de short wel van dat is eigenlijk voor de topsport een beter klimaat. Daar kun je beter in ontwikkelen als topsport. Ja, daar hoor ik me helemaal niet druk te maken zien over randfactoren. Nee. Nee. Maar ik hoef net op een voetstuk of zo. Ik bedoel, het is net zo. Tuurlijk is het zo nou en dan wel eens mooi als je de beste blokkeerder bent of de zo. Maar het is. Daar dik ik het net voor. Dat weer ik van moment op moment. Als die bal daarin en dan wil ik hem pakken. Als die bal daarin en net zo van had ik aan het eind van de wedstrijd maar 20 bloks of zo. Nee, dat is het net. Als dat 12 is of het is 8. Maar het zijn hele belangrijke punten, dan is het echt heel waardevol. Ja. Ja, ik weet net hoe dat. Ik moet eigenlijk even. Pissie? Ja, visje. Oké. Ken je dat hier? Ja, nee. Nee. Nee, maar zie jij dat die nou? Oké. Dat je dit nou zo haast en nou komt er eigenlijk een oor in. Oh ja. En die helpt je op en die brengt je naar de wc. Oké. Zo werkt het hier. Wat was er nou? Wist wat ik ha? Nee. Een documentaire uit 1991 van mijn collega's van Omroep Friesland. Die Tij en Ronald en Olaf in Italië volgen. Oké. Ken je die nog? Ken je dat? Ja, ik weet wel dat ze de rest binnen en dat ze. Ja. Die had je kleer lezen. Ik heb wel even zien. Oh, dat vind ik wel leuk even. Ja? Ja. Als je we eraan hebben. Oh, dat vind ik wel leuk even. En wat was daar bij drinken of eten of iets anders? Ja, weet ik niet. Wat, Nou ja, die limoncello, is die koud genoeg? Of maar gewoon een nee, wien, die of- is nooit koud genoeg. Nee, wat heeft al hier van lekkers? Ik heb koffie, thee, water, fris, witte wien. Misschien bier. Ik zal even zien wat je eruit laat. Wat neemt zelfs?
Mijn uitgangspunt is steeds dat ik neem wat de gast neemt. Nee, oh ja, nou, witte Ik heb wien. witte wien en bier en fris. Een lekker witte wien? Zie je dat dan? Doe maar. Mooi. Ben je nog daar? Daarom. Maar, En was er... ik word bij eten? Had ik honger of had ik gewoon wat verder? nee, ik had nog geen honger Nee? verder, Oké. nee. Ja, dat is... Wat maar zei hè? ja, nee, dat zeg ik. Want ik word net als je het zin niet zin zit. Nee, ik zit ook met Jimmy Senior, hè? Mooi. Nee, absoluut niet. Maar zo, wij zitten Wolt zat te praten van een hak op een tak soms. Dat ik denk van nou. En Maar dat vind ik wel lekker, want ja, hè? oors dan... Ja. Maar we zagen gestructureerd nou, Ja, zo. en dan ging je... Ja, zo. Ik ga je even dat wat vrij uit verteld. Ja, En ja. dan... Ja, soms dan, maar dat is ik. Soms dan praat je ik wel eens over dingen en dan denk je al, nou, wat zei ze en dan kies een hele andere kant in. Dat heb ik wel. Ik vind het opvallend dat het zo royale operatie is, maar eigenlijk zo makkelijk een hele soort dingen oproept. Oh ja? Ja, dat zelf net denkt van, nou ja, god, ik had het al zo vaak verteld, of wat ik maar, of het is al lang lien. Nee. En nou ja, ik vertelde Wist- het in de PSN. Ik heb leest. Moest ik op een gegeven moment, dat wie op, wel grappig, maar dat wie bij een voetbalvereniging in Snits, ONS. Ja, En dan moest ik hier me vregen voor een verhaaltje. En het jaar daarvoor, dat Jorn Veenstra toernooi dat. ja, En die dacht dat voor Kika. ja, Nou, hartstikke mooi. ja. Daar ben ik ambassadeur van, maar in elk geval in de, hoe heet het, die schaatstrainer. Toen ja, van, Dat bedoelt net Henk Gemser? nee, van Toeje, van Bergsma, van, Een skaatstrainer niet van Werven niet? nee, de schaatstrainer van Bergsma. Jillet Adema. Jillet Adema, Ja. die ging gewoon en dat was zo fantastisch. Ja, hè? Ja, dat Ja. zijn ze, dat is geweldig. Ja. En dat was zo mooi, jongen. En, Ja. ik zei, nou, en ik zei, nou kom je met mij. Ja. Nou moet ik het overtreffen. Ja. Nou, ik zei, maar ik hield al aardig betaald. Ja. Ik denk van, want ja, soms dan vind ik het wel grappig om eens even Ja. dat soort dingen te doen. Maar ik denk van, soms ga ik er ook wel eens wat moeite mee. Ja. Want er wist net wat voor groep was het voor die. Ja. Waar was het voor die? Ja. En mij waar praat en En wat hoe begreep geïnteresseerd er. is die? Ja. Nou, dat wist toevallig van het volleybal. Ja. En daar had wel wat een binding ermee. Maar, en ik dacht van ja, zat ook wat. Ik zei, ik ging je plaatje op, Ja. mijn verhaal, Ja. omdat van de trainers. Ja. Ik zei, en uiteindelijk is het ook heel losgaan, dat verhaal, want het was een soort interview. Maar ik hier al een heel verhaal voorbereid. Ja. Ik zei, die laat aan, maar dat is een praatje maken. Ja. Nou, dat is, ja, want nou ja, we niet eens hoe sporters die dan net het heegste topniveau Nee, halen ja, kennen dat en is die heel dan raar, natuurlijk, vaak goede trainers werken. Ja. Nou, dus Ja. ik zei, ik ben praatje maken, Ja. maar dat is hetzelfde aan maten, hè, zo, Ja. zo. Ja. Maar ik zei, hè, dan, Ja. dus ik ging in, nou, Geert Trompetter en nou, Arie Schelinger enzovoort, Ja. Paul Sliedrecht, het hele Ja. circus. En mijn eerste coach nog van het voetbal in, Ja. Kees de Ja. Boer. Ja. Zag ik ze alle jaren een beetje bij de hand. Maar Ja. ik denk, ja, van dat is uiteindelijk je leren van Elsenier. Ja. En ik verkeerde dingen, maar ik goede dingen. En dat is uiteindelijk het mooiste. En die praatje maken, die haal je wel nodig. Ja. Ja. Want anders dan alleen nog rest het net. Dus Nee. uiteindelijk is het een wisselwerking van... Ja. Maar ik vind het leuk dat er zo Ariane zit voor die kleren, om Oh. mij op te halen. Oké. Ik vind het leuk dat er zo noffelijk op praat. Ja. En uitgebreid op praat. Dan vind ik het helemaal dat maar dat van de hak op de tak is. Vind ik Oké. juist, van mijn beeld vind ik dat juist eigenlijk heel lekker. Ja, Soms. Ja. oké. Nou, mooi.
Nou, dan shock je straks weer. Ja, ja. Ik pis hier hut even om mijn hoek en Ja, Ariaan die ik brengt ken even naar ook de wel een wc. hoekpeesje. Wat zei? Ik ken ook wel een hoekpeesje. Ze zit dan over die kleren, dan is ze voor niks kaam. Ja, dat vind ik wel heel leuk, maar ik kan lieken goed in de dun. Was het nou wat lekker?
Nou, hè? Camera. Nachts? Nee, want we mooie vlingen tot. Heb ik hier naar binnen? Het is Ja, koud. ja, We mooie vlingen tot een kwartier na zonsondergang. Dus hij had niet eens wat vlijm bij Nee, Schiemer, ja. maar daarna niet meer. Ik smaak mezelf even een stukje ballen, ja, want ik heb honger. Ja, tuurlijk. Ja, de meeste... Want ik heb geen pasta honger namelijk. Nee, jongen. Ja, maar ik maak mezelf ook verzwargen, dus dat mag ooit, man. Nee, man. Het is wat dat betreft... we hebben regelmaat, hè. Dat is mijn mem, die zei... die zit dan... is verpleegster, en omdat ik een nacht oerslaan moest... Ja? Die zei van, nou, die waren dan vroeger ik. Ja. Maar ik ging eens helemaal weer zitten. Ik vind het wel nog Ja, zitten. maar hè? ik hier naast en daar zitten, want ik heb aan mijn Oh televisie. ja, ja. En uiteindelijk... ja, maar ik zei, wij hier net gauw eens even wat tijdsverschil, hè? Ja. Als wij naar Japan komen te spelen, dat is ook net altijd even leuk. De nacht toeslaan is soms ook net even leuk. Nee. Maar, Is daar ook trucjes voor of net? nee. Nee? Ja, Ja, het leukste- bij die stewardess in het slinger Nee, zitten. nee. Maar uiteindelijk het leukste trucje wie gewoon, wij hielden dan wel een sportarts en die wie wel daar druk met waanden altijd. Ja. En dan moesten we dan een week van tevoren al bij wijze van spreken een beetje in het systeem komen. En, zo. Ja. En dan moesten we of op bediend op bed, of we moesten letten op bed, Ja. of we moesten dit, of we moesten dat. Ja. En dan, maar dat is, dat wie altijd zo'n kamer in Japan hoor. En dat was wel mooi, ik slipte dan gauw bij Olaf No. van de Mullen op kamer. En dan wie het altijd zo van, nou, ik zeg maar wat, we kwamen om 4 uur aan en we moesten om 7 uur nog even trainen tot 9. En dan moesten we eigenlijk wekken blijven tot 1 uur. En dan moesten we dan nog even wat te eten. Als ja, weet ik het. En nou ja, wij kwamen 9 uur thuis en je helpt zien en dan leiden wij te pitten. Ja. En dat mocht dan net. Nee. Dat jij er net sowieso. En dan, nou, dus wij weten altijd. En ik andersom, dan kwamen we om 4 uur ergens over. Hè? En dan moest het wekken blijven tot 11 uur en dan slipten wij al. Ik kan me wel stellen dat er ook mensen die dan ervaringen hebben met jetlag, die zeggen van, moest het gewoon gebeuren leren. Ja. Eigenlijk vooral totaal niet praktiseren. Nee. Gewoon mooi in het plak was best. Dat wie eigenlijk. Maar dat wie net idee. wat ze hem verteld hebben. Nee, maar ja, wij dienen gewoon wat u zei. Als wij slipten, dan slipten wij. Ja. En dan, ja. Ja. Maar dan kist hij ook druk om meisje, maar Ja. dat begint al, hè? Nou, dan kost die jetlags wel weer staan. Ja. Het wordt nou al minder. Ik ben daar meisje. Ja, hè? Ja, dan moest ik even wat vragen beantwoorden, weet je. Ja. Ja. Was er op die erbij normaal gesproken? Nou, we gaan wel gauw. We zijn altijd betierd van bed, maar we zijn nou, jongens, ik wil ja, we halen wel eens wat, maar meestal ben we aardig betierd, ja. Ja, hè? Ja. Ja, dat, Dan ben je net zo'n ding die het nooit tof van pas Nee. gezellig worden vindt. En, ja, nee. Dan, ja, dan is het ook wel gezellig, dan ben ik er ook wel. Maar het is net zo dat het dan, nee. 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 Nee, daar heb ik vrienden inderdaad en die ben dan ook, man, zijn altijd, nou, 1 uur en dan jou 12 of zo. En dan denk ik, phew. En dan maas bij betiert. Nou, dat is dan, bij u is dat, nou, ja, wij zijn altijd betierd, ja. Ik vind Hoe het betiert nooit. is betiert? Nou, de wekker stiert op jouw persoon, zo'n Ja? beetje, ja. Maar die vrouw die gaat dan naar het werk? Bij de pois? Ja. Dus die mat er dan al? Neem ik gewoon? Nou, maat, die mij er al. Nou ja. En dat was net een neiging om er dan nog even kalm onder te doen, want dat was net een direct in die zin van ik moet om Nee, nou, acht ja, uur de op de band, werk hè. of zo. De band die bent, nee, Ja. wij gaan er altijd maar een ander uit. Ja, hè? Ja, er zit altijd maar ze.
mij nu aan het ontbijten. Ja? Ja. Bewust? Nou, ik bewust, maar dat vind ik, ja, ik vind... Ontbijt is natuurlijk belangrijk, maar dan zitten we ook even together natuurlijk. En dan, ja. Ja, voor als het wist, dan ben je niet in de squal. Ja, het gaat gewoon terug. Ja. Ja. En dan? Ja. Dan ben je bijna squallen. Ja. En wat is dat dan? En dan verzin ik wel weer wat. Ja? Ja. Je had ik net de kroepen naar hem op. Nee. Nee? Nooit? Nee, dat haak ik nooit. Nee. Nee. Nee, maar ik doe van alles wel wat. Ja. Dus het is, die ene keer is het, ja, ik ben altijd een beetje verantwoordelijk voor thuis natuurlijk. Hè? Ja. Een beetje het eten en zo. Ja, dat is ook wel, dat is wel een dingetje, want het is net mijn hobby. Dus ik ben net, ik mag graag eten. Lekker eten. Maar die periode ervoor, die hoeft er niet. Nee, eten sieren en zo. Nee. Ik ben net, Nee? maar nee, maar ik ben wel van regelmatig zo. Maar zie je wel maar, tussen een beetje vaak vroeger door de band. En die hebben nou de tropenrooster. Ja. Of tropenrooster, dat wie op een legere squallen, wie dat in het begin wie dat tussen een beetje nog thuis. En dan een beetje met een squallen tot nog de sjouwer, zo weet ik het. En dat is nou, ze zijn nou tot kwartier of 12 naar squallen en dan is het, ze komen tussen een beetje net bij thuis. Maar wij, dan komt, mijn vrouw die komt tussen een beetje thuis en dan eten wij altijd even, als je het waan. Dus, ja. Dus wat dat betreft, de regelmaat is bij u altijd wel belangrijk, ja. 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 Ik maak mij altijd zo inspannen om regelmatig. Ik ben juist net regelmatig. Nee? Nee. Dus als ik uitsliepen kan, als ik betiet maak, dan ben ik betiet. Maar als ik uitsliepen kan, dan sliep ik uit. Zo. Ja, ja. En als ik zo'n dingen maak, dan doe ik die zonder gemopper. En als ik niks hoef, dan doe ik niks. Nee. Dus ik ben totaal ongedisciplineerd wat dat betreft. Ja, ja. Leest ik alleen of nee? Nee. Nee. Maar try vrouw. Oké. En dat gaat goed, ja? Oké. Nou ja, dat is ook wel Maar, belangrijk. nee, maar ik doe dat in die zin bewust. Het is net zo dat ik alle dagen nu sliep helemaal, Nee. want ik ga gewoon vers werken. En Maar net Dus- regelmatig. als ik een dag uitsliepen kan, Ja, dan en dat is het. sliep ik schaamteloos Ja. heel lang uit. Ja, hè? Dat vind ik heerlijk. En dat vind ik fysiek heel lekker. Dat komt ik omdat ik een beetje de neiging heb om wat te laten bij te gaan. Dus Oh, ja. eigenlijk structureel wel eens krijg ik wat te min sliep. En Ja. dan kan ik dat op zo'n uitsliepmorgen en wat inhoud even op. Tenminste, dat denk ik nou. Ja, ja. Het is Maar het is echt een beetje het van jezelf het gevoel in stand houden van ik bepaal godverdorie zelf ja, wat ik zie door je. hoor. En Ja. als ik jullie niet zin heb, dan Ja. doe ik het net. Nee. En als je heel gedisciplineerd bent, dan heb ik snel het idee van ik word een beetje slaaf van mijn omstandigheden of zo. Ja. Ja? Maar dat had je net, dat was juist dat je Nee, ik regelmatig vind, graag het, in ik hoort. vind het noffelijk, ja, Ja, hè? dat functioneert ik het beste mee. Maar Ja. ja, nee, dat vind ik altijd wel. En plus het feit dat van hoe, ja, we hebben dat, die liedje van u, Mhm. nou, dat maakt eten niet. Ja. Want dan wordt dan niet net te genieten. Nee. Dus dat is echt heel. En dat, dus ja, daar ben wij dan verantwoordelijk voor natuurlijk. Hè? Ja. En, maar daar kwamen we in het begin wel achter. Er moest een koolhydraat nemen, want dat was dan wie ze net. En dan wie het in je hap en dan wie het bekleed. Ja, hè? Ja, dat is zo raar. Hm. En dan een stukje bal, dan had ze nog wel. En dan in je hap en dan is het klaar. Ja? Ja, heel nieuw weer dat. Ja. Ja. Dus ja, dat hij dan echt nog een beetje dat. Maar dat viel ik me dan echt nog weer verantwoordelijk voor natuurlijk. Hè? Dus, Ja. En dat wist ik. ja, dat ben ik ook, ja. Ja. Nee. Maar dat gaat hartstikke beetje. Ja, hè? Ja, zeker. Ja. Maar het is een onvergelijkbaar mooi, zoals je een leeft hast natuurlijk. De manier waarop ons nou die leven leeft.
Is dit de... Qua regelmaat bedoeld? Ja, qua... je bent jarenlang met fysieke arbeid bezig, maar een heel concreet doel. Ja. En nu had die fysieke arbeid niet meer. En dan had ik net in die zin een concreet doel van ik moet nog binnen een periode dit doen of ik kan nog een gouden medaille winnen of sowieso. Dus er zit een van hard werken met een concreet doel. Ze is nu naar een ontspannen situatie in een soort van met een open einde. Dat zou ik eens de tekst zeggen, maar het is... Ik bedoel dat helemaal niet negatief, maar Nee, maar het is ook wel zo van, wat ik niet zei, zo van dat wij als topsporters echt wel wat verwend zijn. Hè? En dat we nou, dan is dit, dan moet je dingen nou zelfs regelen. Ja. En dan moet je dingen zelfs, dus dat is weer een oververhaal. Dat speelt het ook wel mij natuurlijk. En ja, weet je, en waar viel die lekker bij? Dat is echt belangrijk, hè? Dat is, nou, het werd 2 totale verschillende manieren van leven. Ja. En daar viel dus die toen lekker bij. Ja. En hier viel het lekker bij. Ik ken me er heel goed aan hoe aan. Ja. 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 En dit neemt, ja, dit is echt weer. En het, het werk van de vrouw en de band en squallen en alles bijna. Ja, ik doe ook nog wel eens wat handelspanning neer, maar wat dat betreft is het. Ja, waar viel die prettig bij? Het is ook wel zo dat als ik soms ben ik wel eens een dag alleen en ik ben dan, stel dat ik, weet ik het, in de tuin ook ben of zo, dan kan het samen wezen dat ik via te eten en te drinken. En dat ik denk om 4 uur horen, ja, pien in de holle, hoe kan dat nou? Ja, ja. En dan ben ik van, dan ben ik de hele dag, ga ik niks eten en dronken of zo. Ja. Dus dat ken ik wel eens. En dat is een teken dat hij goed viel op dat moment. Ja, uiteindelijk wel, ja. Ja. En ervaar dat als de belening van dat hele fysieke en concrete werk was die je haast als topsporter? Viel dit als de bonus van de inspanning? Of viel dit als een afterlife achter? Ja, nou, nee. Dat is niet zo het doel verderop, 4 uur verderop of zo, dat is 4 en dat is eigenlijk dit extra. Ik leef Juwet en dat eigenlijk steeds meer. Juwet is mooi, zo. Ja. Dat komt steeds meer in beeld. En dat wie vroeger eigenlijk ook al zo, maar dat is nog steeds, en zeker als je ziet wat er al hier om je heen gebeurt. Ja, maar mensen die om je heen verdwijnen of die hun doel net nakomen of nakomen kennen. Ja, wat dat betreft ben ik meer iemand van het moment, zeg maar. Ja. En dat klinkt wel wat nieuwer misschien, maar het is net een soort voldoening. Zeg van, ik ben blij dat ik mijn eigen broek ophouden kan. Dat is wel belangrijk. Nou, dat ik dat vind ik wel heel dat ik net afhankelijk ben van hier. Dus dat is wel belangrijk. Maar ik vind het heel belangrijk om, ik vind het wel heel prettig om mij in te leven. En zeker mijn het stukje waar ik nog mijn leef. Ja. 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 Dus dat maakt het wel leuker. Ja. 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 En dan is het leven goed. Ja. Ja. Ja, en dat waardeer ik wel, ja. Dat is absoluut weer, ja. Maar dat wat waar ze zeggen, dat is 1991. Ja. Dan 16 in Italië. En dan zorgen we dat zo vrij liets wennest. En eigenlijk een bescheiden leven lijst. En dan sta ik als huis van, nou, ik moet het hier in een periode moet ik het verzinnen. En dan kan ik, want ik moet het nou in de periode doen. En dan kan ik daarna misschien nou in een soort van vrijheid leven. Zo, ja. En dus dan wist hij toen, logischerwijs als topsporter, wist hij mee bezig. Van, nou moet ik knallen, want nou moet het gebeuren. En dan kan ik daarna, hoop ik, vrij uit leven. Dat is in ieder geval uitkwam. Ervaart dat elke dag als
bonus, winst? Ja, ik vind dat wel, een zegen. Ja. Ja, ik ben skietwies. Ja. Maar, en dat is, ja... Wees, het is... dat is... ik moest ook wat spul meenemen. Dat ik mij aan. Maar dat is een boek van de Dalai Lama die de aartsbisschop Tutu ontmoet. Ik weet niet als dat kist. Ik ga het even een recensie lezen, omdat ik wist dat ze het meenemen. En dat je vreugde. Maar dat is... Maar ik had het boek zelf net lezen. Nee, maar je te doen. Het is heel simpel. Tegenspoed, hoe komt iedereen? Dat komt bij iedereen. En er komen mensen om je heen die je verliezen, die je heel dierbaar binnen. Ja. Of je krijgt zelf een ziekte. Of je krijgt zelfs wat, of je weet ik het wat. Hoe komt je? Geluk ik. Ik kan gewoon kist toch wel 100.000 winnen. En of de kist de meeste dingen kan die hoe komen niet een keer. Maar dat zijn twee dingen die hij net in de hand. Nee. Het verdriet net en het geluk net. Het enige wat je wel in de hand hebt, dat is vreugde. Ja. En vreugde, dat is heel belangrijk in mijn chinslag, maar ook mijn voorspoed. En hoe ga je daarmee om? Ik denk dat vind ik wel heel... Ja, als ik dat boek dan lees, dan denk ik van ja, dat vind ik wel heel erg... denk je het uiteindelijk om. Ja. En de ene die ziet het in zijn eigen geloof, of wat dan ook maar. Of die kent net vinden en die had dat nodig. En ja, ik heel het alle dagen uit het gewone leven. Ja, dat beziek ik wel. Maar uit die ontspanning, uit dat gevoel van ontspanning, dat hij dat zak gelukkig maakt kan? Ja, dat is ja. Dus ik is heel bewust die ontspanning op, die ontspannende manier van leven. Bedoelst? Nou, ik zeg van, ik probeer toch coach te worden. Oh, zo. Of trainer te worden. Oh, zo. Of nee. ik, nou? Ja, zo. Maar Die uitdaging... door richting leven nou heel ontspannen in. Ja. Ja. En dat jouwt die vreugde, of die mogelijkheid om die vreugde... Nou nee, maar meer dat ik geniet van die band van mij en wat ze dan ook doen. Waar ik binnen en ik beziek je om daar als nou ja, hoe ga je ermee om? Ja. Want dat denk ik ook. Als de band er door is binnen, dan weet je hoe het moest. Ja, hoe het matten hier. Ja. Ja. Dat bedenk ik me echt. Dus ik heb me daar heel druk om, meidje, om de besteheid van de hele wereld te worden. Maar als je dat als uitdaging hebben, dan ben je daar volle druk aan mij als mij genieten van het moment. Ja. Dus ja. En had de Dalai Lama en Desmond Tutu die bevestigen in was al vondst en zag al libbest? Of wie dat voor een inzicht of dat van ik maak me toch oorsopstelling in? Ik geef me net om die twee mensen, maar als ik dan die foto als juf van die twee mensen, die ben altijd vrolijk op een of andere manier. Ja. Maar die hebben ik wel een boodschap. Maar dan bedoel ik, had ze daar een inzicht doen of nee, of het een bevestiging van wat eigenlijk al veel is? Wist wat het is? Dat is echt zoiets. Er is ook een heel boekje dat het omdenken. Ja. Ik weet het als het kist. Nee, het boekje net, maar de term omdenken die slaat mij links hier ook zo maar in op het heen. Dat zoek ik wel graag om mensen jou willen. Waarvan ik denk van nou, dan mag ze eens wat over omdenken. Ja. Nou? Maar dat jou de zon in die dat gelijk, die dat snapt. Ja. En die zegt, goh, wat een leuk boekje. Ja. Ja, wat leuk, nou zo. Ja. En dan ga je dus direct wel. Maar als je dat jou onder mensen waarvan je denkt van, nou ja, zo van, nou, die zoeken eens omdenken, matten. Ja. En die shut het en die leidt het del. Ja. En zo. Ja. En dit zou je wel een flauwekul. Ja. Ja. Kijk niks mooi. Hou alsjeblieft op. Ja. Ja.
bemoei je met die eigen rad leven. Zo. Ja, nee, maar zo, weet je wel. Ja. We nemen een windje. Ja, lekker. En ik steek de... Nee, wat zou de kersen nog steken? De kachel? De kersen? De De kersens? kaarsen? Oh, En ik dacht de kersens. Ja, steek de kersen maar aan. Wat een mooie opsteker heeft. Ja, maar speciaal van die? Nee. Ja, nee, Nee. zit je direct, oh ja, Ja. dat is wel de moeilijkste. Dat lukt. Bist dus Italië-minded worden als ik dan Italiaanse wien drinkst en... Ja, ja, hè? ja. Hoe is dat? Een ik- Italofiel? Is dat een goed Ik woord? drink alles. Nou, ik waardeer het wel. Ik vind het wel... ja, maar weet ik nog eerst. Hier werk... een windje. Ja, ik ben 2 weken geleden. Dat is echt wel een mooi verhaal trouwens. Maar Ja. ik heb mezelf voornaam, toen ik uit Italië kwam, ik wil alle jaren wil ik hier weer eens even heen. Ja. En dat in het begin, nou leuk even. Proost. Ja, hartstikke proost. En ik denk van dat is me dierbaar. Nou, die meisjes, maar dat is ook een stukje van mij worden. Dus dat vind ik, nou, en ik ben een hele. Die meisjes die gaan mij ook opvangen. Nou, dus, nou ja. En dat kwam er net van, nou, alle jaren net in elk geval. Dus en op een gegeven moment, mijn vrouw die zei ik van nou, ja, ik ging door naar maar heen. Ik had het dan niks van, want de praat alleen maar en zo. Ja. En een vriend van mij, en die zei van nou, dan ging ik wel maar niet mee. Ja. En dat wie die, hoe lang dat liep, weet ik het, 10 hier, 12 uur of zo. En toen, nou, ik zei hartstikke leuk, ja, maar als je 12, nou, ik heb allemaal nog maar even rijden. En toen weer ik, maar toen zei hij van, ik zit van mijn werk zit ik al heel wat in Duitsland. Ja. Ze zei, ooit maar me daar maar oppikken. Dan zit ik de auto de del. Ja. En toen zei die hoorde, die zei van nou, anders dan rijd ik wel mee en dan hel ik zijn auto wel op in Ja. Duitsland en dan rijd ik wel weer Ja. om. Nou, ik zei dan kist ik wel mee rijden naar Italië. Ja. Nou. Dat was echt goed, zei er. Ja. Dus die wist aan mijn oerhellen natuurlijk. Ja. En zo beziek ik alle jaren eigenlijk eens een keer erheen te gaan. En dat lukt net altijd. Maar 3 weken te weg of zo, ben ik ook weer even best met een vriend. Dus dat wie ik. En wat was dat dan? Nou. De meeste die daar vroeger wat hand had? Ja, dat ik heb bijvoorbeeld. Ik hier in Holle. Ik Ja. wil naar Milaan. Ik ga ook hier in Milaan spelen. Ja. Bij meneer Berlusconi. Was de cheese of fruit op tafel? Ha? Cheese of fruit? Cheese en worst of Nou, cheese. wortelcheese en... Ik ben wel van het cheese. Mooi. Cheese. Cheese, ja. Cheese. Ja, cheese. Ja. Nee, want uiteindelijk ben ik ben net. Ik ga dat Fries van mijn paak en beppel leren. Dus ik ben net. Net van je hart mee? Nee, Oh? nee, dat is plat Snekers nou, of plat Dokkumers is het dan, hè? Ja, precies. Ja. Dus wij eten altijd wel En dan Ja, kreeg je wij- een case bij de... Kees, ja, een bij de stukje bodem. Kees. Ja, ja, Ja. ja. Maar wij eten dan, nee, het is altijd Stadsfries. Ja. Ja, Hoop ik al lekker meer krijgen. nou, mes. Maar ik onderbreek niet verhaal, sorry. Dus is Ja. in Italië. Ja, Bij, maar ik het zei in Holle. Dat ik, nou, wij zijn 12 uur nachts vertrokken. ja. Want Hier ik vraag je nog tussendoor, hè? Ja. Was er ik was bij haar? Nee. Oké. En ik moet 12 uur boek in Milaan wezen om daar te eten. Ja. Bij Italo, dit iemand aan. En Ja. dat is, daar heb ik dan
daar eet ik altijd 1 of 2 keer daags. Ja. En dat wie, nou, dacht ik van die man die wil ook wel weer eens even zien. Dat deed ik al te lang links. Ja. Maar ik denk, vertel eerder al daar, weet je wel? Ja. Hij wie doet al heel hard. Ja. Nou ja, en uiteindelijk hij leefde nog, dus dat is heel leuk. Ja. En toen weer op de jongens ben we naar deze Sano gaan. Daar heb ik weer wennen. Ja. Nou, en ik daar even eten bij mensen waar ik altijd Lucio, wie dat. Nou, die vond ik fantastisch. Ja. Ja. En al die afspraken, mijn manager en mijn oud-speler. En uiteindelijk is dat, dat is het mooiste wat er is. Ja. Dat is, die hebben we in zo'n dien, weet je wel. Dat is eigenlijk, dat viel ik merk dus. Ja. Dus, maar, nou, in treien van die mensen waarvan ik dacht van, nou, die kan wel deel wezen. Maar ze leeft al heel nog. Oké, leuk. Ja. Maar wie wel heel belangrijk. En dat was hij dan ik steeds bewust. Nou, als het haast oer was een geschetst van zo nou vallen mensen voor. Dus dan wordt dat gevoel intenser als wij zien hoe mooi dat is, denk ik. Ja, en de manager wie er dan, en daar ga ik een soort met de maatje in. Maar dat wie ik en dat wie wel heel belangrijk trouwens. En daar zit ik nog wel wat maar in ieder geval. De grote man, de sponsor van Doek de Kaan, zeg maar. Bij Milaan? Bij Montichiari wie dat. Dat is, volgens mij hebben we die straks in beeld. Ja, misschien. Ja. Oh ja? Het zou best kennen. Ja, Ik denk het haast wel, maar... Die hiep bewijzen, die alles. Die hield de wetter. Ja. Klotste bij de plinten op, zeiden ze wel. Ja, maar die had nog helemaal niks meer. Nee? Nee, dat is helemaal verkeerd gegaan. Die had zijn dochter in het bedrijf litten en die zijn schoonzoon erbij. En die ben in de crisis die dat een beetje in de bescheiden gegaan en al die ellende. En hij went het nou. Nou ja, daar had wel van die van krantenjongen tot miljonair. En weer terug. Maar dit is van terug. miljonair tot krantenjongen. Ja. Ja. Zullen we zien om Fine kennen? Ja. Als tenminste misschien dat hij voorbij komt. Ja. Kust het zelfs Wat goed is. Maat er aan. Ja. Stel ik wel? Ja. Even. Dan ken je het zo. Zo. Oh ja. Nou, dit is ook mooi. Ja. Ik al zo het Friese volleybal werd het orenniveau van Animo Snitshelje. Dan nog zullen vlijstig blijven om topspelers binnen de grenzen te horen. Voor woontalenten is zelfs het nationale niveau net heeg genoeg. De 28-jarige Jan Postuma uit Dokkum en de 24-jarige Ronald Sootsma uit Snits, beide oud-Animo-spelers, jaren nooit wat nevens de spectaculairste volleybalcompetitie van de wereld is. Die van Italië. Dit is weer tweede hier. En Dit is net de eerste hier. Montechiari? Ja, Montichiari. Volgens mij weer dit Jen 90. Kan dat kloppen dan? Oh, het tweede hier dan. Nee. Maar ik ken mensen wijzen, ja? Maar ik Ja. niet dat het Jen 90 weer. Ben maar de stopsporter in Italië, jongen, voldaan, Jan. Dat is toch voldaan, meest. Eigenlijk maar niet een ding. Dat is presteren. Ik ken Italië. Jan Postuma en Ronald Sootsma Waar in Italië is het spelen voor later de ongeveer, ploeg dan van mag ik het situeren. Montichiari. Een plakje in het noorden van Italië. Uit Milaan, Ja. Venetië, wist dat een beetje? Ja, ja, Dus ja. bovenin. Ja, ja. Dat tussenin. Oké. Daar zit ik garden meer. Oké. Ja, maar dat zit vlak bij het Gardermeer, toch? Ja. Gullit en Van Basten binnen bij de Friese net. Ook in Nederland jaren we net zo vol over Postuma en Sootsma. Nee, alle gedachten om ze net in het Nederlands team zitten. Net omdat ze net goed genoeg binnen, maar om de spelers van de nationale selectie net voor de oren clubs uitkomen maaien. Jan Postuma maakt het hem de dikwijls net druk meer om. Hij keert, terwijl je verlien, bewust voor het boeteland. Als je hier een sporter bent, dan ben je gewoon iemand die het werkt voor zijn geld. En je hebt het dan ook in Nederland, als je diezelfde vraag dan beantwoord je en dan zeg je, ik ben sporter of ik ben volleyballer.
En dan zei ze van, nou, wat voor werk dat is daarnaast dan, weet je wel? Het is vaak tweede rangs gebeuren. En dat is gewoon hier net zo. Het is hier gewoon heel belangrijk, de sport. En in Italië is het zo dat mijn televisie en mijn sponsoring is dat gewoon een haalbare kaart. In Nederland is dat net het van. Dus nou ja, dan kan ik zeggen van ik kan wachten totdat het in Nederlands is. Maar ik zei zeg, als ik kritisch ben, dan mag we nog maar eens in wat ik speel. Met zijn lengte van 2,9 meter is Jan Postuma de langste speler van het team. Hij is midblokkeerder. Dat wil zeggen dat er zo volle mogelijk smashes van het zinstander keren moet. Zijn contract met Gabeka wordt Ronde Simmer weer met 3 jaar verlengd. Is blokkeren tussen haakjes belangrijker als onvallen als midspeler? Nee, Ze nemen mij ook blokkeren, maar vaak dat is mijn belangrijkste ding. Ja, hè? Ja. Belangrijker als Dat is middenonval? zonder bal, is dat? Ja, ja. Probably the best blocker in the league. Oh, yeah. As far as statistics were concerned, he was probably the best last year. Maar die blok weer belangrijker als die onval. Ja, Uiteindelijk. Vroeger, weet ik zo, dat is het punt-rally systeem. Nou is elke bal is een punt. Dus vroeger, mijn verdediger moest punten maar hebben. En blok is de eerste verdediging. Ja, en dat bij het net en in het achterveld. Dus zie je, dit is die Baratti. Die is nou juist. Deze. Ja, die is nou berooid. Ja. Ja, dat is ook raar. It's a lot of money, hè? En die had dus kwartling jongen. Nee, net. Oh, is net jongen. Nee, Oh, ik dacht dat Jerk dus dat verhaal. Hij had geen contact met mij, hij is geen hier, nee. Nee, hè? Het is Milaan. Ja, ik let er dan bij file. Dus dit is niet van Gabeka Simulaal. Moet dat niet een soort belang stellen. Herkent die jongen al je nog? Ja. Via de landelijke televisie in Italië. Nou, Dit is een soort van streekderby tussen Stade Padellone, tussen een kampioenskandidaat en underdog. En het is dit hier dat de eerste competitiewedstrijd van het seizoen. Het spektakel speelt te horen in het Palestra, een soort van evenementenhal die deel uitmaakt van een complex dat sterk onder de Frieslandhal Ja. gekocht. Het alleen vanwege de Veemarkt. Ja, dat is juist nou als niet. Oh ja. Ja. Oké, ja. Oh, dit ja. Ja, dat is heel aantrekkelijk. Ja, hè? Ja. Ja, weet ik wel. Dat ben ik wel weet. Maar... Dat is wel mooi. Dat het echt een soort Ja, van... en hier is de ingang, ja, dat is onvoorstelbaar. Stond er net een vee in je hal dan? Soms wel. Ja, dat ook wel. Sorry. De eerste klap van de wedstrijd, waarin dat het nog om 3 van de 5 sets te winnen, komt van Ronald Soonsma. En die is hem na elke dag meer burg als een daalder. Want het is zijn eerste competitiewedstrijd Is dat voor een goede Italië. paser? Ja, Hij wordt van Simmer ik ook van de ploeg van München. En dat doe is je een eigenlijk contract een van beetje 4 vreemd, want jaar Ronald- met Gabeka. En ik ben beide We saw middenspelers. Schlossman play both national team and also last year in Middelstoffen in Germany. And we Meestal thought weet that ik he was dat a net player aan that de passes work in very het well for volleybalteam. us. Dus dat we eigenlijk wel een beetje vreemd. Dus dat we een heel raar systeem krijgen. Nou, dat is ik bij Zillingen had je dat wij kwamen. Ja. Dus dat we wel graag. Hij was een oud speler. Stel je er ook al, ik kwam in Canada. En hij had daar spelen en hij had toen zijn knie steken. Ja. Wat er gebeurd is weet ik niet, maar konden ze doen niks met mij. Toen zijn we weer omgegaan naar Canada. Ja. En toen de letter als trainer we weer omkwamen. Een goeie? Ja, hebben we wel
heel fanatiek. Hè? Nou, een beetje... Weet je Van Dijk hoort? Jawel, maar we hebben wel ik wel dat Canadese, dat Amerikaanse, dat ziet er ik weer. Daar staat hij lekker bij Fields. Nou, in het begin wel, maar ik bedoel, het is. Het wie wel het werkje altijd en wel lekker soort verdedigen. En dat is hoe gek het ook klinkt, als je een beetje verdedigen kan. En die hebben en die kunnen ook goed bal slaan. Ja. Dan is het alleen maar beter van. En dat is, dat vind ik altijd wel, en daar wie hij heel goed in, om mensen een beetje op te groeien, op te pompen, als het ware. Heb je tactisch net zo best, hè? Nee? Net zo best, maar net zo als... Net de beste die is gewoon. Nee, hij trainen en fantastisch. En, Ja. Waar ben je nou? Je bent Ronald. Oké. Hij heeft geen vriendin bij hem volgens mij, of nee? Ja, maar zijn vrouw. Zijn vrouw. Ja, dat vind ik wat moeilijk. En hier hielden ze nog in Ben. Het is inderdaad wel eens, zo'n gevoel krijg je inderdaad wel eens. Het is, zeg maar dan echt een volleybal. Soms dan niet meer wel eens. Als je bijvoorbeeld er staat heel lopen en mensen... Dan is boerenkool maken, weet ik het, dat soort dingen. Weer wel mooi. Ja. Je voel je wel eens een verdette en... En Doosje staat alleen in? Doosje staat geen vriendin bij die? Nee. Nou ja, ik ben van nature een persoon, ik loop niet graag met dingen snel te koop. Ik ben, ja god, ik vind volleybal gewoon verschrikkelijk mooi, ik vind het leuk om te doen. En om dan echt een beetje de verdette te hangen, nee, dat is niet helemaal mijn stijl. Ik blijf liever een beetje een gewone jongen en dat is in de meeste gevallen hier wel eens een beetje moeilijk. Ik heb je verder geen onkosten. En dus het deel wat ik het zie, dat is van mij. Daar kan ik lekker wat mee gaan. En wat je doet in wijn en een groot huis en een mooie boot, dan is het misschien op. Ik bedoel, het is wat wat je... Ik ben van mijn ouders. Ik zou persoonlijk, ik bedoel... Maar alleen als het aardig is, dat zoutspar volgens mij daar. Ja, ja. Ik weet er ook net een soortje. Ik weet er ook alleen aan natuurlijk. Niet alleen, je moet er wel voor 100% achter staan, want dan wordt het echt niks. Dan hoor je het nog je mannen vol. Noi dobbiamo ritornare a avere quella cattiveria dentro di noi. Guardate che la tensione, la frustrazione, il nervosismo passa via. Se siamo molto esigenti di se stessi, ok? Questo è molto importante. Allora adesso quando parliamo della sospira che cominciamo da bere, quando cominciamo a fare le cose che dobbiamo trovare domani, vuoi vedere il mondo del petrologino del Ik word er echt lekker warm mee. Ja? Ja. Maar het is wel heel, heel leuk Sorry, hè? arena, ja. Ja, dat was de size. Het is wel eens moeilijk. Ja, ik heb een vriendin in Nederland. Nou ja, die als ze komen kan, dan komt ze wel eens. Maar dat is heel sporadisch. En dat is wel eens jammer. Er is wel een leven naast. Maar het is soms moeilijk te combineren, ja. Als ik vrij ga, en dan ren ik hier door het warm heen, dan is het echt voor mij een vakantie. Dan is het iets bijzonders. Ik hou wel van wetter, ik ben bij het wetter. Dan denk ik wel eens van, ik ga het wel van houden. Maar die momenten dat je dan eens even door die stad heen kan rennen en even een bakje koffie halen en een Nederlands krantje, dat is maar heel weinig. Nou, ik heb die vanavond even alleen maar. Ja, jongens, vriend, hoe is het?
The foreigner must always make the difference, both on and off the court. Off the court, attitude-wise, professionalism, the way they conduct themselves. Maar die spelen toen net meer in mijn team. Outside the court, because they must Nee. portray an image. Die kwam daar even horen of zo. Maar wie die toen al? In this sport, there's Italiaan? young people that follow the sport, and therefore Nee. a foreign player must portray that image of professionalism. Dat is volgens mij wie dat. Ik weet het net zeker. Very well. On the court, it's not Wat only zei their je? professionalism, but it's their desire to win. Wat Their in desire Italië, to daar zagen ze alleen dat de and their attitude, spelers their die personality, goed doen, something that I like nou, very met much, buitenlanders, and moesten also het verschil maken. is, Ja. can be En effective er on moesten the nog other team, twee on the per other team, dus team. dat wie eigenlijk Players on the team as Frida well. en Olaf, Because some players dat on wie my doe, team, die manager hier een keer om mij vregen, zei van, hij wist ook nog een talent ergens in Nederland, players that are die nog net in de picture is. Nou, en toen kwam ik bij Olaf en die had toen eens een keer mij traind. Majus, maar ik weet niet dat dat hier is. Maar want hij traint net, dus ik weet het niet. Of hij speelde toen al, ik weet het niet. Zeg dat even naar links even, hè? Hey. Wacht even, wat maar links? Ja, voetballen. Hè? En voetballen. Nee, flauwekul, ik zit al. Wat had ik nou mist? Ik deed samen met de linkerpoort even. dat had ik niet zien. Boetenkant. Ja? Met veel, dan heb ik de neiging van, nou, dat komt er net los. Nee, dat is flauwekul, maar ik ben linksbenig en rechtshandig. Echt hier? Ja. Ja? Ja. Die mentaliteit is op. En dat is misschien Hoppa. een grapje in die handen dat het even omdraait. Maar ik denk dat het echt goed is. Nou, verleden volgens mij, of net. Nee, nee. Ja, volgens mij wel. Van een topsporter zou ik zijn dat zijn lichaam wat te botbroeken zullen doen. Ik denk echt dat de topsport niet gezond is voor het lichaam. Nee, ik denk het net. Tenminste, je zit steeds maar die drempels, hè. Je zit steeds in het drempel aan en ja, soms dan passeer je hem wel eens. En ja, het had mij iets bij mij dat presteren. Ik denk dat het al En, een aardig grazie. gezelingerd weert, hè, bij die drempels. Mediatraining? Was dat hoorn, hè, hoor? Ja, ik weet het wel, dat ziet er heel uit, hè. En Maar net gezond en toch dwaan. ja, dat is misschien wel de verslaving of zo, ik weet het net wat het is. Dus. Je doet het toch steeds, ja. Het is, ik zit er ook net bewust, nou, dat ik zeg van, hey, wat ik nou doe, dat is verkeerd of zo. Nee, dan niet. Dat is meer dat je dus, er is mij hier hoe praten en ze valt mij een dokter of zo van, de mensen wat rustiger aan of zo, weet ik het. En dan zei ze ja van, dat ken het, want ik met snijden met spelen. Nou, dat ken ik. Dan zei ze van, nou, dat is medisch verantwoord of zo. Maar wat is nog juist? Nou ja, dus dan is het wel eens zo dat je dus geforceerd met je lichaam omgaat. Ja. Ja, dat jij erbij. Dat jij erbij, ja, ik denk het al. Want, misschien is dat ook wel een proces van het topsport gebeuren West. Dat je met pine leren met het om te gaan. Ik denk dat het ook een gedeelte is van het proces. Dat is burg. Toch? Ja, nou, zo denk ik er eigenlijk net hoe nee. Ik denk wel dat het burg is. Ik heb er nog geen spijt van wat ik tot nou die en die had. Dus. Ja.
Dit straffe exercities van je gevoel of vind je het leuk? Nee, maar dit is wel heel belangrijk. Nee, dit is heel belangrijk. Zeker voor de schouders en dat soort dingen. En je, het wie wil om blessures te voorkomen. Ja. En het zit er met name in het blessures voorkomen. Het is net zozeer sterker worden. Alleen de spieren, dat het Als spieren onder gewrichten heen en ze hebben dat ja, gewicht ik nog denk minder dat het is net zozeer krijgen. dat je grauwer wordt en zo. Nee. What happens to players if they're not good enough? Noi pensiamo che i giocatori che abbiamo a disposizione siano tutti buoni. Comunque, per quanto riguarda gli italiani è possibile ancora eventualmente cambiare qualche cosa nei primi 10 giorni di ottobre. Per quanto riguarda gli stranieri si possono cambiare in ogni momento dell'anno, però non è la nostra intenzione anche perché i 2 olandesi che abbiamo quest'anno hanno dei contratti per molti anni, per cui è logico che se noi anche dovessimo tagliarli dopo 2 mesi, 3 mesi, noi dobbiamo pagare l'intero contratto. Wat zei hij? Nou, dat is wat boetelanders en Italiaanse spelers die kunnen in bepaalde periodes verhandelen worden, maar boetelanders kunnen altijd. Ja. Maar daar zit ze net doorheen, want een meerjarig contract voor de boetelanders en nou is dat. Ik heb op een gegeven moment wat maagklachten gekregen en ik kon niet voor de volle 100% spelen. Sorry. Ja, en het is hier op een gegeven moment vrij zakelijk. Dus ze hebben gezegd van ja, kun je niet voor de volle 100% spelen, dan hebben we eigenlijk niks aan je. Toen hebben ze een andere buitenlander aangekocht. Ja, en toen was ik dus overbodig. It was, like I said, it was not a very happy moment to say to Olaf that he had to leave and had to go because we were going to have another player come back. But you must understand that there is professional sports. There's a lot of money here that people pay for this team, and when you see that the team can do something better with maybe another player, then it has to be decided. And like I say, it's not an easy thing to do. Volleybal is business. It is. It's business, and I'm sure that the people in Holland follow volleyball here in Italy with the various Dutch players that play here. There's a lot of money. A lot of these athletes make. Some players now, like tomorrow, you know, the game that we have with Mediolanum, you have Andrea Zorzi that makes close to $1 million a year. There are players that make $600,000, $700,000, $800,000 a year, and so you know, there's a lot of money and a lot of business. Hoeveel staat het? Zit je in achtste daar? Het net een beetje het gevoel dat ze dat uitbuiten met zo'n commercie, als een soort circusartiest die deze kunstjes doet achter het net. Ja, dat is ik zo. Ja, dat is simpel. Laten we eerlijk wezen, een ploeg die koopt een bepaalde speler om er zelf beter van te worden. En ze trekken daar waarschijnlijk meer publiek aan, dus wordt het voor hun beter. En ja, ze verdienen qua sponsor verdienen ze natuurlijk ook meer aan je. Omdat hoe meer betere spelers, des te meer komen ze op tv. Dus ja, dat betekent voor hun in ieder geval ook meer geld. Dus wat dat betreft wil je uitbuiten. Aan de andere kant zeg ik van nee, ik heb het toch zelf wel verkozen. Ik hoef het niet te doen. Dus. Ik vind het, ja, zolang het mogelijk is om zoiets te doen, moet je die kans altijd pakken, denk ik. Ja. Heb je dat een Song of 40? Die Ja, Volvo? ja. De laatste minuten van de wedstrijd, hoe is het er dan staan? Nou,
dus vanmorgen hebben we dus traind. Dat houdt het meer in een beetje warming-up, dus het lichaam een beetje los. Nou, dat is uiteindelijk. Het past wel aardig. Maar die weer toen nog net al wat, of wel? Die ook? Ja. Die vol, ja? Ja. Ik op 14 jaar oud. En dat maakt mij niks uit. Dan draaien we op muziek en dan naar ik erin. Jui. Ja, dat vind ik wel een... Er is altijd een stukje spanning. Een mooi filmische shot. Is dat voor alle wedstrijden eigenlijk. Routine is het net, omdat we nou alweer een heel schoft eigenlijk vakantie gewoon gaan. En we zijn wel met de voorbereiding een paar maanden bezig geweest, maar routine dat is het nog net. Nee, nog net. Wel grappig dat je voor het gewoon vlees, veel Italië denken, ja, met de rekening, nou fantastisch. Ja. Dat is leuk om even. Aanblokkeren is zelfs wel die taak om de beste ongevallen van de wereld te stoppen. In Sochi, die in het team van Milaan zit. Ja, klopt. Hoe is dat om zich aan topspeler te blokkeren? Nou ja, hij moet echt mij spelen, dus ik bedoel... I think for a hitter, it's very important to not fear the opponents. Respect is very important, but not fear, because you need a lot of concentration, a lot of fight with the adversary. So I think he's a great blocker, he's a great player, he's very strong when he hit the quick attack, is very fast moving, close the net. But I try to don't be fear from him. Do you have a tip for Jan Postuma? I don't want to suggest nothing. It's too strong to suggest something to block better me. Dat is slecht Engels, hè? Dat is eigenlijk het voordeel, hè? Dat is het Italiaans wel leren mast. Ja. Maar ze vinden het altijd leuk om zie je, ze wutelijk. Amerikaan. Verder. Waar sloot die bal in het net, wist je dat? Babini, volgens mij. Ja. Dat wie van die oudere spelers die zo nou en dan eens even een dag extra vrij moest. Ja. Die wat privileges vanwege je leeftijd en Best wel net goed doorgekomen.
Nou, maar ik snap het wel, maar ik wie daar zelf niet geschikt voor. Nou, ik respecteer het wel. Je trainer, zeg maar, je bal in je broek weg om de bal in je grond neer te zetten. En als je dan inderdaad op een paar punten net de pottenbak in gaat, ja, dan is het wel eens moeilijk inderdaad. Ja, mooi. Als je een keer een bal mist of zo, dan denk ik, nou, kun je wel zeggen, maar jammer, nee, als je het proberen, maar op een gegeven moment, dan, daar geef je niks voor. Dan wordt het wel eens dat je iemand zijn hoe je zorgt die zei van, dan was die bal de volgende keer al halen, want anders dan mag ik maar eens even op een andere manier proberen. En die druk die is wel steeds aanwezig, maar dat is, in feite is dat wel een plezierige druk, een plezierige spanning. En ik bedoel, als er iemand voor mij in plak komen wil, dan moet er eerst nog maar eens bewijzen dat het beter is. Ik bedoel, daar wil ik wel competitie mee omheen. Maar er zal een moment komen. Dat zal heus wel komen. En dat zal ook wel moeilijk wezen, maar dat zullen we dan wel weer. Ik train alle dagen en ik doe mijn best er gewoon voor om iedereen voor te blijven. En wat mij net leuk lijkt is dat ik het zelf niet meer terug ga, dat ik net goed ben. Zo. Ik hoop wel dat ik het zelf ook in de gaten ga. Ja. Dat is Jen Jongen? Ja. Volgens mij wel, maar het zit aan op aantiteling. Oh. Ja. Oh ja. Tja. Jongen. Mooi nou. Ja, hè? Ja, dat is mooi. Ja, een mooie tijd. En wat ik zei, van, ja, dat is ook... ja, later kregen ze nog een hele nieuwe sporthal. Ja. En die sporthal die staat er nog. Ja. Een beetje verpauperd, maar uiteindelijk die is gebouwd en er kan 4000 man in of zo, weet ik het. Maar het is één volleybalveld. Voor de sporten die... Ik heb 12 volleybalvelden, maar gewoon één. Ja. Ja. Ik heb basketbal, Nee. Dus wat ze wel eens doen is een concert of zo voor hier, maar dat... ja, zeg je dat dan? Zo van, nou. Maar dat is nou echt niet meer dus. Want die club, ja, het is aan de ene kant... Montechiari, dat is wel mijn club, zeg maar. Mm-hmm. En wat ik nog zeg, ja, die Baratti, dat is dan die grote man dan daar. Dat is nou... Die nou Leeds is? Die is nou een Leeds, maar hij is ja, had het zwier. Ja. En die is... die het circus oerdragen aan Gabbana, dat is een orensponsor. Ja. En die is later... die zei... Rijdt het? Oh nee. Nee. Oh, nee. Ik dacht dat het rijdt. Nee. Maar die is later... die op een gegeven moment... Die een heel oud bedrijf in het beton of zo. En die zei... nou, dat had het weer, het brood en spelen. Op een gegeven moment zei hij ook van... de gemeente Montechiari, die zei van... Nou, ik wil eigenlijk wel graag wat projecten maken. Want... maar die zag zijn concurrent op, zeg maar. En toen zei hij van, nou, dan hel ik hier het team ook voor. En die had het team naar Milaan gebracht. Ergens bij Monza in de buurt. Ja, brood en spelen. Hè? Ik zei van, nou, dat wie dan het principe. En die is later verongelukt in een helikopter of zo. Ja? Boven Gardermeer of zo. Ja. Dus dat is ik. Dat je denkt van, nou, hoeveel...
pech kun je in zo'n vereniging hebben, weet je wel. Er is niks meer van over. Nee. Nee. En wie het wel hele leuke, fantastische mensen binnen. En wat ik zei, er ben die mensen waar ik heen geweest ben om te eten, nou even, nou zo. En dat werk ik dan altijd, dat vind ik heel belangrijk natuurlijk, hè. Alle dagen even lekker pasta eten of zo. Ja, die ben er nog steeds, gelukkig. Maar de vereniging op zichzelf is er net meer. Dat vind ik wel, dat is wel vreemd. Ja. Soms. Ja. Ja. Had ik het gevoel dat het in een... dat is eigenlijk ontzettend geluk hoorn hast als in een generatie siest die zagrut worden koer. Ja, absoluut. Ja. Want voor die jaren winnen geen Nederlandse grote volleybalhelden, internationaal. En na die jaren is het ook minder worden. Nou, wel een paar nog, maar dat is ook zo. We hebben wel een hele goede generatie. Dus dat wie wel... Ja, maar ook een tijdsbestek waarin dat klimaat er wie. Dat klimaat is er nou ook. In ieder geval in Nederland net meer op die manier. Nee. Als er nou zo getalenteerd west wie is als destijds, wie is er waarschijnlijk net zo vierkant. Want ik weet ik wel dat wij wel echt nou, minstens 10 of 12 jaar neder gingen om een ander een beetje te accepteren. Ja. Dus de manier waarop wij steeds maar mijn wander omgingen op het laatst in 96 of in het begin in nou wat weet 87 of zo dat we begonnen binnen. Ja, 86. Nou, 86 weet ik, ja. Nee, dat was 487, ja. Dus in dat tijdsbestek is er wel heel veel, hele volle gebeurd, hè. Mijn acceptatie naar een ander taal en dat soort dingen. Ik denk dat ik wel... Nee, dat had ik geen tijd nodig. Ja. En ja, dan, die clichés van je hoeft geen vriend te wezen. Nee, maar ik wil ook niks houden van je verdienste. En die zien hier dat je mooi met elkaar bezig was. Maar boeten de verdienste om, denk ik dat het tijdsbestek destijds die mogelijkheid creëert. Nee, maar dat is geen verdienste in de zin van, dat is geen verdienste, denk ik. Ik denk dat dat meer is van ouder worden. Ja. En misschien een beetje wijzer, maar ik denk dat ja, hebben we dat leerd? Ik weet het net. Het is meer zo van, nou dat had ik wel in Italië, wie dat wel wat duidelijker. Zo van, nou, zo van, je moet het hier in het veld van en boet in het veld maakt het me niks uit. Zo van, nou, ik denk dat daar wel wat duidelijker is. Ja. En dat we dat, met mijn naam naar Nederland daar. Wanneer wie dat? Dat is uit Italië voor het eerst weer omkwamen bij het Nederlands team? Dat wie voor 92. Ja. En dat wie ik, dat wie voor 92. Dus dat wie uiteindelijk wie dat wel een beetje wat, de zin daarvoor, zeg maar. 92 wie Zeelandje nog. Ja, die kan weer om. Die kan weer om. Ja, maar die wie ik naar en die zei, ik wil weer om, maar dan moet posten maar ik weer om. Nou ja, die woe, want uiteindelijk is hij voortgegaan toen is Brocking is coach geworden. En die redde het ik net. En toen hoe hij wel weer omkomen voor 92. Maar hij zit hem in Japan, in Japan, mij, inderdaad. En toen zie je het Peter Blangier en Ronald dus. En Gravert. Nou, die zie je eigenlijk al in Boetland volgens mij. En hoe kwam je hem dan weer om? Maar het idee van even tijdelijk weer om als een soort van tussenfase. Ja, en daarna gaan we weer terug in Italië? Ja. Of? Ja. Ja. Dus de sfeer. Wie al oors. Ja. Zo van ja, nog maar te presteerd worden. Ja. Nou, want dat is, dan hoor je net meer. Dus dat weer uiteindelijk wel duidelijk. Ja. Maar ik tijdelijk feitelijk. Uiteindelijk nou, wel. Van, ik ging nou even tijdelijk naar het Nederlands team en daarna ging ik weer om. En dat wie eigenlijk echt wel grappig, want dan, wat ik zei, die Zelingen, die wie van de discipline. En die waar we nu
naar het buitenland. Dus wij weten al de discipline, volgens hem misschien weer kwijt. ik denk even voor hem. Maar toen we 92 en toen moesten we al jaar weer even naar Japan komen. En daar wie dat fabrieksteam van hem. Ja. Want dat was zijn werk. Daar mochten wij dan bij trainen. Is dat ik psychische oorlogsvoering, dat hij net bij hem komt, maar dat je bij hem komen moesten? Nou ja, dat achteraf denk ik dat wel. Ja. En dan moesten we 100 uren hebben in 2 weken dingen. Dus dat wie, dat is thanks van we gaan toe, weet je wel. Ja. Maar ondertussen zijn wij wel weer 4 jaar verder. Ja. Dus, maar hij wil die discipline weer om. Dus hij wil even chillen, zeggen van nou, zo zit het. Ben de verhoudingen dat ik ben die 2 weken ik nodig om die verhoudingen weer op mij om te filmen? Van hey, waar staat die post maar nu in de pickorde? En... Nou ja, ik weet niet. Ik dacht, misschien was hij zelfs in die pickorde, want ik werd een assistentcoach bij Trebits, wie dat wie ik een assistentcoach. Nou, dat is een voor een no-no en dat is geen koe die vent verder, alleen nog Zelinger. Ja. En dat wie volgens mij wie dat een vriendendienst of zo van Zelinger. Zo van nou, dan hel ik die erbij als tweede trainer. Maar Zelinger die dulde ik nooit iemand naast hem als zijn spiegel. Of, nee. die wil eigenlijk. Die wil in de discipline houden. Ja, zo. Ja. En daar zorgde er altijd voor. En dus dat wie ik een beetje zei van waar ben ik en waar steen je. En wij winnen in Italië en dat wie uiteindelijk, in zijn leer methodiek misschien wel Sodom en Gomorra. Ja, maar dat wie oorzaak dat hij went wie. Ja, dat wie dat. Want je meent nou een eigen mening en je meent bij wie kerels worden. Ja. En wat gebeurt er dan in Japan? Dan doet hij heel erg. Ja, dan wil hij weer. Ja. En lukt dat dan? Nou, voor een gedeelte wel. Ja. Omdat je een nieuwe gentleman's agreement had van nou voor deze periode. Commenteren wij eens hierom. Ja, nou ja, het is ook oerzichtelijk. Het wordt net zo lang, een simmer. Wie het ongeveer. Dus, dus uiteindelijk misschien dat ik wel. Wat wie die rol daarin? Ik bedoel. Ja. Nou, doen we in elk geval weer wel duidelijk ongeveer wat voor team aan te spelen zo. Dus dat wie net meer die strijd tussen Aad en hij, dat wie er net meer, wie wel duidelijk van nou, dit is het team. En mijn rol doe, ik weer blokken natuurlijk, hè, gewoon punten pakken. Nee. Ja, maar in de psychologie? Ja, weet ik eigenlijk net correct. Ik weet net. Ik wie altijd wel een beetje de. Ja, misschien de rustige factor daarin. Ja. Maar dat is, uiteindelijk is dat altijd. Elsenien had zijn eigen rol daarin. Maar wij. Ik vind wel dat wij. wel daar. wat. Nou, die discipline die hij erin schoppen hoe, dat ging er net even makkelijk maar in bij u. Dus we hielden wel eens wat. Hè? En hij soms zonder de gekste hebben we weer hypnose. Hij had er wel eens mee aan de gang geweest. Nou, daar laken wij dan om. Nou ja, en omdat wij erom laken, kon hij er weer net. Het wie altijd wat. Ja. Het wie altijd strijd en het wie nooit mij een ander. Maar dat is volgens mij net in dit. Dat is net snel met je botsen, omdat dat was net. Volgens mij is er net in een machtsstrijd zitten. Ik kan me voorstellen dat Blanchier die gaat met hem in een machtsstrijd zitten. Ja. En dan probeert dat maar wat relativeren nog bij die daglezies te letten. Nou, en irriteerde hem dat? Ik voel een sliep bij die hypnose. Ja, dus dat dus en hoor die dat perfect. Hè? Maar voelt het per ongeluk in sliep of voelt het bewust in sliep als een statement om te letten van vriend, oh, pak mij net? Nou, hoe kun je nou per ongeluk in sliep? Ja, hoe kun je nou bewust in sliep vallen? Ik weet het net. Nou ja, bewust een houding aannemen. Ik denk onbewust dat ik daar net gevoelig voor ben of zo. Nee. En Noor wel, misschien. Ja. En wie dat belangrijk?
Nou, Wie zo'n relativerende rol die zou dan misschien ja, had? misschien wel. Ja. Misschien wel, maar ik denk dat Elsenien daar wel mee bezig is. Ja, van nou, waar staan we nou? En als spelers kwamen wij ook wat dichter bij een ander, vind ik. En hij is zijn zoon, ja, dat wie ik altijd wel, zijn zoon weer spelverdeler en Peter Blanchet ook. En Peter Blanchet wie altijd wel beter. Maar die speel ik altijd een machtsstrijd. Tjen hem. Het wie altijd een beetje wat een. Dus het wie ik wel eens een keer. Daar zie ik een soort energie in. Weet je wel? Dat ben van die. Nou, als het uit het standpunt van Zelinger beslist, dan is die Blanchet die fret energie. Nou, daar moest een soort energie in. Is dat verlenen energie of ga je dat ik Nou ja, nodig vind ik wel. Uiteindelijk, ik denk dat Joop dat wat oorzaak oplast had. Nou, die bezocht om juist die energie die hij erin stapte, om dat te broeken. Ja. Dus ik denk dat wie ik nog wel eens wat zien en anders. Van, maar op een gegeven moment, die hier wel eens het idee van nou, dan moet er ook zo, steeds maar. Maar dan zei Joop van nou, ik wil eigenlijk weer zo. Maar dan zei ik tegen Peter dat we links zou gaan. Dan zei Peter waarschijnlijk toch van nou, we gaan Rio. Ja. Dus het weer altijd zo. Dus die bezocht die energie wat om te boeren, zeg maar, om dat positief. Dus en bij Zelinger en Blanchet wie dat altijd wat tjen ander. Ik heb het idee, maar dat heeft met zijn zoon te maken. Dus het wie altijd wel wat daar wie wel wat meer aan de gang. Maar ondertussen hierden wij, denk ik, als spelers hierden wij wel een soort wij wisten wel hoe het een beetje moest. Zo van, nou, het moest binnen de lijn gebeuren en net buiten de lijn. Ja. En ik denk dat ik wel een dingetje weer. Ja. Ja. Maar goed, wat gaan we zo doen volleybal dan? Hè? Ja, maar dat is ook wel mooi. Ja, hè? Ja. Nee, maar ik vind het wel grappig. Ja. Nee, en toen maar. Dat is toch dat ze vreugd zijn. Nou ja. Nee, maar ik ben vooral heel erg benieuwd naar, net alleen naar het speeltje, maar, nee, snap ik maar ook naar, en dat geldt feitelijk in elke sport, en uiteindelijk ook in elk bedrijf, de rol die mensen op hun nemen. En als ze dat bewust doen of onbewust doen. Ja, bijvoorbeeld in het bedrijfsleven zien we zo'n methodiek. Het zijn natuurlijk altijd van die modelletjes, hè? En die zijn natuurlijk nooit helemaal de waarheid. Maar dan nemen ze de HR kleurendisk. En dan jouw ze mensen verschillende kleuren. Met jouw kleuren blauw, rood, geel en groen. En dat zit dan voor de eigenschappen. Ja. En de ruwe indeling is, je hebt altijd mensen die de leiding nemen willen, die de baas wijzen willen. Je hebt altijd mensen die heel interactief binnen tussen de mensen. Dus die zorgen continu van hoe verhoud ik mij tot een oor. En die zijn heel erg met de mensen bezig. Dus die hoeven net de leiding te hebben, maar die zijn met elkaar bezig. Je hebt de stabiele mensen. Die doen hun best en verder showen wat er gebeurt. En je hebt de perfectionisten die het eigenlijk onzeker binnen en de beste wijze willen. Maar die zijn eigenlijk heel individualistisch. En zo ga je... En het idee is altijd van, je hebt al dat soort mensen nodig. In een bedrijf of in een directie of in een team. Ja. En dus ik ben een beetje op zoek naar van hinze die en die rol nodig en wie is die dat bewust? Nou, ik denk, doe net. Ik weet wel, maar dat is meer van letter. Maar ik wie wel de rust een beetje in het team soms. Maar wie is met andere mensen bezig? Maar of is ik alleen wil maar binnen de bezig? factor. Nou, net zo. Het is net zo dat. Ik wie dus net zo'n iemand die altijd de eigen klep en altijd dicht hier en gewoon die wat er zei willen. Ik dacht er ook wel eens hoe nice. Zo van nou, maakt dat nou zo? Of zo? En dan.
kwam ik daar wel eens, met name dan, dan zie ik de mensen op waarvan je denkt van nou, daar kan ik het bij kwijt. Nou, dat is dan, de Gravert wie dat vaak, nou, we zitten altijd wel aardig op hetzelfde level en Blanchet ik wel. Ik omdat het Blanchet net, maar Graber een vergelijkbaar karakter weer of net? Nee, die is net vergelijkbaar. Die is volle feller als mij. Maar aan de andere kant is ik wel eens, ik ben nou ik wel de bindende factor, maar ik ben wel degene die voor de Olympische Spelen ik dan een oud bij mij in Italië. Nou, wie dat voor 12 toch of vast? Nee, voor 6 jaar. Ja. Dat ik en ik reunies, ik bijvoorbeeld, nou, na die tijd. Omdat die verantwoordelijkheid viel dus van... Nou, dat doe ik nog steeds. En dan ik verleden hier, nou ja, Els niet praten erover. Van, we moeten weer eens even bij elkaar komen. Ja, hartstikke leuk. Maar uiteindelijk... als dat in 94 dorst, vlak voor die Olympische Spelen, dorst dat dan omdat bewust. ze zin in hast? Nee, of dorst dat omdat die verantwoordelijkheid viel? Nee, dat doe ik om mij gewoon, denk ik. Ja, ik weet het ik net. En dat heb ik nog, en dat is na die tijd, en verleden hier ook. Ja. Maar nodig we zijn bij me. Ja, en je niet doet het. Nee. Nou, dus ja. En dus doe het dan maar omdat nee, je niet nou, dan, het is wel zo dat ik denk van nou, dan misschien moet ik dat dan weer doen. Ja. Nee, misschien is dat mijn taak dan wel. Maar vind je het ook leuk? Nou ja, dan denk ik van nou, ik kan ook en ik wel zijn doen. Maar vind dat is net. Vind je het ook leuk om, Zwerver en Blanchet en Graber en al die mannen weer te treffen? Ja, daar gaat het mij om. Dat is ook een dikke vriend, win je het net. Je wint toch... Ja, maar nou wel. Ja? Ja, dat is... we zitten bijna aan en dat is... dat is clear. En waarom ben je tol weer bezig om elkaar te accepteren en eindig je als grote vriend? Omdat de spanning er dan al is of zo? Nou, nee, omdat je mannen begrijpen misschien. Dus misschien omdat je mannen nog beter begrijpt of zo, of accepteren. Ik weet het. Ja. Dat je je eigen positie misschien beter kennen. Ik weet het net. Dat zou ik kennen, hè. Dat het iets is van... dat je het geheel wat beter sjuggen. En wat is je positie daarin? Ja. Net alleen dat blokkeren, maar misschien krijg je even wat meer. Of even een klap op de schouder, of een schop onder de kont of zo. Ja. No? En als Noor dat bij je doet, dat je dat dan echt accepteert. Zo van, Zo. Ja. En is dat vooral leeftijd of is dat vooral omdat je net meer in die competitieve sfeer zit? Dat je op dat moment in die topsportsfeer ben je natuurlijk altijd met elkaar bezig. Wie is de beste spelverdeler, wie is de beste onvaller en waar is de leider in het team. En dat is nou in een reunie voort of kringelt dat er eigenlijk nog een beetje in terug? Van? Nee. Ik denk een ander beter meisje. Ja. Ik heb... dat is ook wel grappig. Ik speel altijd in, maar ik woon met Peter Blanchet in het begin. En die had mij Hagenees leren tellen en praten. Ja. En ik heb hem wat Fries proberen te... Dus het is een wisselwerking. Ja. En het is ook een acceptatie van een ander. Ik denk dat dat ook heel belangrijk is. En dat je een ander helpen wil. Zeg van nou, als ik die bal nog zou jou, dan is dat beter voor jou. Ja. En als ik dit nog zou doen, dan is dat beter voor jou. Dus dat je together tot iets meer komt dan waar je zitten. Ja. Dus dat het alle keren dat je dan aan het trainen bent, nou ja, dat is dan weer dat je het ergens voor doet. En net om er maar te wezen, maar om er beter van te worden. Ja. En als je dat maar eens in twaan had, dan is dat alweer
Een liet stapje, ja. Ja. En dat wie in het begin, wie dat misschien wat meer concurrentie, of misschien wat meer zo van, nou, ik doe het alleen nog voor mezelf, of ik doe het alleen nog, ja. Om mezelf beter van te worden. Ja. Maar nu is het echt om een oor beter te maken. Ja. Ik denk dat dat echt wel mij speelt, ja. Op het laatst, en dat het wat makkelijker is. Ja. Ja. Ja, ik weet het net. Ja, dat zei ze. Als we een man nou zien, dan is het gelijk goed. Nee? Ja. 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 Ja, vaak wel. En gelijk weet je eigenlijk je positie ook weer. Ja. Ja. Maar ik kan me voorstellen dat ik net veroordeeld of zo. Nee, dat daar iets nee. in vast loopt. Nee. Ja, dat ja. Dat is wel aardig stabiel. Ja. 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 Ik geloof dat, ik weet net zeker, hè? Ik geloof dat Foppe de Haan daar eens een keer over verteld had. Ik weet het verhaal wel, maar ik ben net 100% zeker dat Foppe de Haan komt, maar maak ik net voluit. Nee. Over het gedrag van voetballers in de kleedkamer, in de pauze. Dus voordat je werd veld op mat. Ja. Dat de leiders, degene die de leider waren, Wolof denken dat ze het binnen, die had een soort van drang om die mat als laatste die kleedkamer uit, Oh ja? zodat ze op het veld krijgt even op een wachting. Hoe maar de momenten werden, Oké. maar nadat je even zeg maar wat meer glorieus aan Speciaal, trainen of dat de rest even op oh, een ja. wachting mat of zo. En die beschreven wel eens dan binnen 2-3 man die een beetje eigenlijk vechten om die toppositie op die apenrots. En dat is mooi, dan is de rest is het veld op. En dan shows die draaien die beginnen alle keer denkjes te bedenken waarom wat ze zogenaamd nog krijgt ze vinden binnen, weet je? Ja. En waar dat het langste volhouden kan, zeg maar, het beste traineren kan, die is uiteindelijk de grootste baviaan. Ja, nou, misschien is dat ook wel zo. Ja. Ja. Het is haast menselijk, hè? Ja. Ja, ik wie er nooit mee bezig. Volgens mij. Nee. Net bewust. Nee. Wel met de tegenstander misschien, als de op een wedstrijd doorkomt, zo van nou, en dat is die Shinleest, als de krijgt even voorstelling is, een beetje oude hoeren of zo, Ja? of en dat het net niet shirt of zo, of krijgt hij in de hand zo, of weet ik het wat, ja. Dat is nu vraag, want het is geen contactsport, hè? Nee. Dus je tegenstander eigenlijk net zien. Dat net zit ertussen. Ja, maar ik kies hem een lunchje in. Ja hoor. Ja. Maar al die strijden die verdedigers en aanvallers hebben in het voetbalveld, Nee, die is net. Die haast net. Nee, in die zin is het een hele clean sport natuurlijk. Ja, ik wel. Ja. En dan kist iemand, ja, als die een oude blok kist een mondje in daarna, maar kist die ook omdraaien. Er zijn verschillende manieren om ermee om te gaan. Wat is leuker? Weet ik niet. Het is maar correct wat het. Ja, daar speel je ook mee. Ja? Soms ben je er ook wel mee bezig, ja. Maar ja, dat is correct, ja. Hoe bereid je je ergens op voor? Sommige dingen die ken je net op voor, hoe komt je? Ja. Ben je een motvlinders, hè? Ja, ik weet niet wat ze er gauw komen. Maar... Nou ja, daar gaan ze binnen laten denken van. Nee, die waren nou net zo vol hier misschien. Maar... Nee? Ja, Er zit al heel wat gotje hier, denk ik. Ja, hè? dan pak ik. Juist ging met Moes. Oh, jij? Hier in de tent, ja. Oké. Ja, die Ron pikken daar boeten. Ja? En op een gegeven moment zit hij hier binnen in het hok. Ja. Dus het kan wezen dat hij aanstaan een zeker. keer voor de Oh, dag ja. komt. Ja. Oh, dan ging ik op tafel staan. Ja, ben je er bang voor? Nee, Nee. dan net. Kom nou. Maar, wat is het mooiste onderdeel van het speeltje? De paas, of de onval, of het blok? Nou, als de... ja, ik vind alles mooi. Maar ik vind alles mooi om te doen.
En als ik nou zeg dat, nou has de libero, dan komt ze daar achter, bijvoorbeeld. En met name ben dat middenspelers die dan alleen nog voor bij het net staan, serveren en dan eruit. Dat vind ik jammer. Ik vond alles mooi, maar dat vond ik persoonlijk. Maar ik vond het altijd mooi met dat service point systeem. Ja. Dus de kist alleen nog maar punten verdienen als het verdedigst. Ja. Dus als het zelfs serveert, dan of blokken of verdedigen en dan zelfs weer omvallen, dan heb je vast een punt. Ja. Dat vond ik zelfs altijd heel mooi. Dus het kon heel lang 14 jaar geweest, 14 jaar, 14 jaar en dan weer 15, of 14 10 en dan halve en dan. En dat weer een spannender telling, zeg maar, als wat ze nou gaan? Ja, want als er 24-20 een fout maakt, nou, dan is het 24. Ja. Maar met 14 jaar of 14 10, dan kun je nog wel een fout maken en dan is het net gelijk een punt. Nee. Ja. Dus dat vond ik altijd wel, dat vond ik tenminste prettig. Ja, via het net serveren vind ik helemaal, die spelregels, dan denk ik van dat vind ik helemaal. Dat mocht in die tijd nog net. Sorry? Dat mocht in die tijd nog net. Nee, dat wie krijgt daar in chance niet op. Nou, toen ik stap ben, toen is het verloren. Ja. Ja. En ja, ik weet niet, ik had er niks mee. Nee, ik had er niks mee. Nee. Nog steeds net. Nee. Maar dan is het of nog steeds, ik vind net. Maar die belangrijkste taak wie hoofdblokkeerder. Ja. Dus die belangrijkste opdracht in het veld is de ongeval van de tegenstander opbrekken. Ja. Dat is eigenlijk, dat klinkt net als de meest sierlijke kant van een sport wat je in het leven kennen. Dat klinkt als de beste sloper. Ja, het is een verdedigende sport van oorsprong. Nou? Mm-hmm. En het is net een onvallende sport van oorsprong. Je kent dus punten verdienen als je verdedigen. Ja. Dat is eigenlijk een beetje het principe. Ja. Dat klinkt net zo sympathiek eigenlijk. Nee, uiteindelijk net. Maar ja, het Italiaanse voetbal lijkt het wel. Hè? Dat is, Maar is zelf een onval slaan en scoren, is dat net een volle lekkerder gevoel? Omdat je zeg maar vooruit gaat als een oortje onval blokkeren en daaruit scoren. Want dat is net zelf vooruit gaan, maar dat is de oor tjen houden. Ja. Ja. Alles is mooi. En ik vind uiteindelijk het Vind je het net sneu soms van die tegenstander? Dan bereidt hij een prachtige onval voor, die komt geweldig, komt hij omheen en die zal die bal geweldig in de hoek slaan en dan verneukt hem voor hem. Ja. Vond je het net sneu voor die tegenstander? Nee. Nee? Nee, dat vond ik net sneu. Nee, ja, dat weet ik niet. Dat is, ik krijg als een bal verdedigen of zo, van een vlierhelly. Dat is echt mooi. Dat ik dacht van, Ja, maar in het voetbal vielen we onvallen toch leuker als verdedigers? Ja. Maar als het alleen nog maar onval, als je een verdediger hebt, dan is de onval ook net, wordt ik net waardeerd. Nee. Nou, daarom is een pengel ook nooit leuk. Nee, maar ik denk als mensen een beeld te vast over die van Sisma Jim generatie dat team, dan zit jij er een beeld van die geweldige boetnongevallen van ons werver als van een blok van Dijk. Ja, omdat dat er indrukwekkender eigenlijk en onvallender uitzocht. Ja, dat is ook zo. Dat vind ik mooi. Ja. Dat ze dat maar vind je dat jammer? Dat nee, net... nee. Wist, ik wel dan... Nee, vind ik net vervelend. Nee. Ik wist wel wat mijn eigen taak was. Ja. Dus ja, dat is echt een beetje... op een gegeven moment is het... dat is je eigen kracht. Nou, ik zie dan bepaalde dingen daar ik wat minder in. En bepaalde dingen wat beter. En een oor hier dat hetzelfde. Ja. En ik zei ook altijd, je moet eigenlijk de fouten van elkaar, die moet je bezieken om die mooier te maken. Als de paas wat slechter is, dan moet de spelverdeler, die moet net zeggen, nee, die bal is niet goed, ik doe er niks mee. Mm-hmm.
Maar die moet denken van, oh, ik maak hem nog meer dan dat hij oorskomen zo. Ja. En maar dat hij dan dus een slechte setup jou, dan moet hij omvallen net denken van hoe kom ik net te scoren, want het is toch kut setup, dat is ook niks mee. Nee, ik maak je er nog wat van. Zo. Het is dat is het een beetje. Dus de fouten van wanneer beziek je op te lossen. En ik denk dat dat eigenlijk de essentie ook een beetje is. Maar ik snap die vraag ik wel, maar ik vind dat verhaal van alleen nog maar omvallen, dat is Els niet in kracht natuurlijk. Hè? Mm-hmm. Ja. En hoe mooi is het om hier, de crackers dat wie op dat filmpje dan ook, die Sargi. En dat is dan de beste omvaller van de wereld. Nou, wat is er mooier om die dan te stoppen? Ja. Ja, vind ik wel. Ja. Is dat gemeen? Ik weet niet. Ja, het is wel sportief, vind ik. Toch? Ja. Het is hartstikke sportief. Ja. Maar wat ik zei van... een punt scoren klinkt zeg maar sierlijker. Nou, als je vanuit de schoonheid van de sport... is een punt scoren altijd mooier als een punt houden. Ja, maar wat ik zei is... Hè, in het begin zeg van dat volleybal van origine eigenlijk een verdedigende sport is. Ja. En de eerste verdediging is bij het net. Ja. Ja. Dus ja, dan kun je punten scoren. Ja. Van origine. En nu is het dan een pingpong systeem. No? Ja. Alle bal is een punt. Ja. Dus dat maakt het de sport misschien ook weer wat anders. Ja. Dat zei ik van. Ik vind die regels soms eng. Want Van Basten die wil ook de regels verholen in het voetbal natuurlijk. Ja. Soms dan denk ik van ja, dat zoek ik wel eens zo'n vinden. Ja. Ja. Dat er is wat gebeurt. Ja. Heel liek als bij het hockey ben ik steeds bezig om de regels te verhoren om het speeltje beter te krijgen. Ja. Voetbal is wat dat betreft vrij klassiek altijd. Het meest conservatief was van best, alles. ja. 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 Dus in die zin, vind ik ja. Maar alle verhoringen ben je verbetering geweest, vind ik, in het volleybal. Maar dat komt misschien omdat ik zelfs altijd zou spelen ga. Hè? Ja. Ja. Ja, die regels, ja, dat is... Wat vies zelfs dan? Door spelers nou nog volleybal, dat is vroeger ook spelen. Ja. Wat vies er zelfs van die nieuwe regels? Ik ben langer gewend aan de nieuwe regels dan aan de oude. Dus die oude is voor mij natuurlijk toen ik jeugdspeler. En de laatste het zien hier dat ik zeg maar in mijn volwassen leven volleybal is altijd die nieuwe regels. Ja, dus krijg ik zo. Dus daar ben ik meer aan gewend. Ja, daar ben ik meer aan gewend. Ja. Maar ik snap wel de spanning inderdaad van altijd tredje en shit. Of 14 12. Ja. Nou ja, 14 12 is beter. Was dat dus dan eens? 14 10 jezelf. Ja, 14 10. Dat het dan toch nog keren kan, dat was het niet meer. Ja. Als je 2 punten achter zit op boven de 20, dan is het al haast gebeurd. In die zin, wie het toen verrassender. Ik zie het laatst. Of zit er meer verrassing in als nou? Ja. Maar het kon ik wel ellenlang worden natuurlijk. Nou, Dat je 10 hing in Leun op 8-8 of zo. Ja, nee, dat is ik zeg, maar ik zie het en tennis te zien. Ja. En dan denk ik van, waarom doe je nou dan gewoon één serve? Ja. Dat speelt je toch zo leuk van. En dan nemen ze net risico en dan een makkelijke serve, maar dan gewoon zo. Ja. En dan wordt het ook al wat onttrekkelijker om te zien. Ja. Waarom, ja. Nou ja, dan wordt wij zitten net draaien hele oren, maar ik is niet oorloren kleren werden. Nou ja, daar denk je het dan niet om, maar ik geef meer om van dan ga je wat meer spul misschien. Ja. En dan is de surf iets minder moeilijk en dan. Ja. En laat minder vaak stil. Als ik van u eens kijken. Ja, ik.
Ja, de zuivere speeltijd bij tennis is net een soort. Nee, uiteindelijk niet. Nee. Nou is dat bij volleybal ook wel... dat is eigenlijk een beetje het spultje, hè. Ik bedoel... concentreren en dan ontspannen. Concentreren, ontspannen. Ja. En die concentratie, die moet op die momenten Heel extreem wezen haast. Want het gaat zo snel eventjes. Ja. En het maakt zo perfect. Ja. Ja. Dat is ik... Meer dan in oorsporten. Meer dan een wielrenner of een voetballer. Nou, ik ben nou ook aan het wielrennen soms even fietsen of zo. En dan denk ik op een gegeven moment van, ik moet dat de brei stier of zo. Weet je wel, even zo. Maar ja, dat jet net bij een duursporter natuurlijk. Hè. Dat is gewoon trok in. Ja. En bij volleybal is het even zo en dan is het weer eerder. Ja. Hast je op die piekmomenten, dat in een rally, in een opperste concentratie zit, hast dan gedachten, worden? Of is het, kun je soms schrijven wat er in die holle gebeurt in een rally? Nou, wat ik altijd wil hier, is dat je gewoon weet wat er al hier om je heen gebeurt. Als het mooiste, als je dan in het veld staat, dan is het, ik al ben het zien toen het meesten eromheen, dat je size spelen. En dat je weet van die speler zit daar en die zit daar. En die bal die gaat zo, nou die is uit. Zo van dat je net eens hoe gaat te zien. Dat is eigenlijk het mooiste. Zo van dat je dus, ik weet net altijd in woorden, nee dat is net in woorden, dat is meer in beelden, denk ik. Ja. Zo van dat gitaar heen en die gitaar en die en dat hiek altijd wel. Zo van. En als dat net hiest, dan weet ik net, dan weet het net goed. Of zo van, nou, dan moest dat... Tinkst iets op dat moment? Tinkst van, gelukkig ga ik het uit, of wat een kut Dat ken paas. ik, ja. Nee, maar tinkst dat zeg maar in woorden, of binnen Nou, ik... soms, als het nou een golfer is, hast je wel eens golfd? Nee. Nee. Althans. Golf amper. is ABC. Dat is 1, 2, 3. En dat is gewoon hoe je staan. Zo, en zo. Naar de bal zien. En nou zo. En dat is eigenlijk, is dat... als het dan net goed gaat, dan ben je bij fjouwer. En dan... Oh nee, ik moet eerst van naar 1. En dan met een 2 en dan een 3 en dan komt fjouwer. Zo. En dat is bij het volleybal, wie dat... Als het net goed ging, dan moest bewust weer even terug. Zo van, nou, hoe ging het staan? En het mooiste is dat je onbewust speelt. Dat is eigenlijk het mooiste. Dat is er net hoe naar hoeft te denken. Maar dat het even net was, dan was het wel even weer waarom. Zo van. En dan is het... Maar dat ben gedachtes. Ja. Die is... Zeg maar, op die dalmomenten had je oké, dit ging net goed, en dan maar we even iets hoors. Maar op dat moment in die rally? Ja, hoe lang wordt het een rally? Een paar seconden maar. Ja, dat is 6 seconden of zo. Ja. Nou, maximaal 10 misschien. Maar daar probeer ik me voor te stellen van wat... Nee, dat is meer beleving als wudden. Ja. Maar daarom is een coach, als een coach is in die zin, kan soms ook niet helemaal bij die komen. Nee. En soms hoeft dat ook niet eens. Maar soms, als het goed is, dan is het echt size in size. En dan is het net size plus 1. De coach kan soms wel eens wat toevoegen. Maar vaak is het even een beetje water drinken. Ja. Dat is volle belangrijker. En laat het maar even lullen. Ja, dat is nu weer. Maar soms kan het ook wel eens even wol van invloed wezen. En dan... En dat is ook wel zoiets. Dan heb je 6 spelers, maar dan heb je ook 6 verschillende manieren. Ja. Ik ben zoals ik ben en Noor die had het wel nodig. Ja. En dat is vaak weer de kunst van een coach, vind ik. Ja? Vind ik ook een...
wat dat betreft is het, heb ik ja, daar heb ik wel een soort respect voor gekregen. Om hoe coaches ermee omgaan en hoe trainers ermee omgaan. Maar Doos is er nooit meer Maar worden? sorry? Maar Doos is er nooit meer worden? Nee, ik denk het niet. Dat is Nee? net mijn hobby, nee. Nee? Maar daarom heb ik er wel een soort respect voor. Ik, voor bestuurders ook wel. Hoe gek het klinkt, daar moest ik vroeger ook net zo vol van haar. Zo van, nou, dat, hè. Maar dat is, nee, dat heb ik, dat vind ik wel, nou, dan, ik maak je dat nou wat bewuster, maar vroeger werd het heel gewoon, dat zei ik, we zijn verwend. Alles weer regelen en alles, ja, dat jet ik zo. En dat dacht ik niet doen, of dat gong toen zo. Ja. Maar nu is dat net meer zo gewoon, dan denk je er wat meer over na. Ja. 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 Dus in die zin vind ik dat wel mooi om te zien. Hoe dat dan gaat. Ja. Hoe dat Maar verhoord is. acht je die zelf echt ongeschikt als trainer of coach? Of zoals dat je een aardigheid toen had? In Snitske zit ik goed broeken misschien bij de dames, ik neem maar wat. Ja, nou, ik had oude hier heb ik een paar keer training doen. Nou, bij Ja. dames. Ik weet het, dat wie om het begin van het jaar hadden ze Olaf en mij vragen om een paar trainingjes te doen. Ja. En ik doe alleen nog voor de hoofdblokkering ik wat advies. Nou, zo nou en dan heb ik dat wel eens doen. Ja. Dus nee, ja, vind ik prima. Ja, maar dat is net Maar dat begint de joekje. Nee, het werd zo net zo graag. van dat ik daar alle jaren steen. Nee, Nee? dat heb ik dus net. Nee. Nee. Ik net om een beetje weer in de buurt te komen van dat gevoel, want dat zijn natuurlijk geweldige momenten als je die onval slaast of die bal blokt. Weet je wel? Dat zit nog in die herinnering of in die systeem. Weet je wel? Hoe dat viel, zeg maar. En dat denk ik van als coach, kijk, daar misschien nog een beetje weer bij in de buurt komen, want uiteindelijk weer dat toch gewoon een lekker gevoel. Die momenten en die prachtige paas. En dat verlangt net naar om daar een beetje. Je laat een bal en die had ze net in de handen houden. Nee. De verlangt er net naar om dat nog eens wat te vielen of zo? Nee. Nee? Nee, ja, ik weet, nee, dat heb ik net zo. Nee, absoluut niet. Nee. Nee. Ik vind het wel heel leuk om het verschil te zien. Ik had de oude niet. De ene is heel enthousiast en de oren die is heel leergierig. En die zei van nou, oh, is dat zo? Zo, en van nou, ik snap er niks van. Dus er zijn verschillende manieren waarop je er mee omgaan kan. Ja. Maar ik vind het wel heel leuk als iemand nou, soms even een wedervraag stelt van nou, en hoe moet dat dan? Of zo, of hoe zit dat dan? Dat ik denk, oh ja, die is er wel mee bezig. Dat vind ik wel leuk. Dat je dus een soort speeltje krijgt. Zo van nou, hoe willen we ermee ontspannen bij een ander? Ja. Zo van nou, en hoe kunnen we een ander ermee helpen? Ja. En want dat is het eigenlijk. Uiteindelijk is het zo van wat we de Boetnik zijn. Van hoe kom je bij zo'n speelster om duidelijk te maken van hoe je bewegen moet. Ja. En hoe kom je erbij? En als je er een reactie voor krijgt, dan kom je misschien ergens. Ja. En dan kun je een ander versterken. En als die ouders zei van ja, door zij is wel samen, nou, ik zou mijn best doen, maar het lukt me toch net. Of zo. En dat werkt averechts. Ja. Maar als je een reactie krijgt en je zus ermee bezig. En natuurlijk is dat is wel een waardering, maar het is net zo dat dat mijn doel is op zichzelf. Nee. En dat verlangen is er net om dat gevoel weer. Nee, vind je dat vreemd? Ja, dat vind ik vreemd. Okay. Ik zei net zeggen dat ik dat oké vind, maar dat verbaast mij. Omdat ik zo me zou goed voorstellen kennen, omdat zo...
zeg maar, er viel zoveel adrenaline op dat moment. Weet je? En weet ik het, hoe dat al je werkt, dopamine en endorfine. En er gebeurt zoveel in je lichaam als je in die topsport bezig bent. En vooral ik neem maar die orgastische momenten als die bal bam naar beneden blokt. Dat doet iets met je lief. En dat viel ze nog nooit meer. En ik zou me zo voorstellen kennen dat gevoel wel eens mist. Ja, nee, dat heb ik dus niet. Nee. En dat vind je zelf, dat verbaast je net als dat net had. Nee, nou dat weet ik net. Ik ga dat heel... dat is hetzelfde als ik op een gegeven moment ergens klaar mee ben, dan ben ik er klaar mee. Ja. Dat is misschien wel... uit Italië dat ik dacht van nou nee, ik ga net verder. En dat ik dan bij Piet Zomers kom en dat ik denk van nou, 2 keer vind ik wel genoeg. En nou, zo. En dan bij de scannerklappers van nou, je had 2 teams, nou, ik wil in het tweede. Maar je kan heel rationeel ken je dat al je besluiten. Ja, maar dat is nee, maar dat is wel een gevoel. Ja. Nee, maar ik. Oké, ja. Ja. Ja, dus in die zin is het misschien ben ik wel een vreemd persoon misschien, maar ja. Nee, ik had dat had ik net nodig. Nee. Het is soms dan denk ik wel eens zo van het is me allereerst echt hoe kan. Het is nou door zijs we in de tweede divisie, tweede divisie, eerste is zo van het ging ik al eigenlijk van een lijn dagje. Ja, ik ben heel bevoorrecht geweest daarin. Ja. Absoluut. Ja. En ik ben er ook heel dankbaar voor. Zo van, weet je nog laatst ik van de bankras. Wie een soort bijeenkomst, dat wie een soort monument. De oude bankrashal is al brutsen en er is een nieuwe projecten voor men bij een sporthal en zo, hartstikke mooi. En ik denk van nou, daar ben ik heel een soort aan verschuldigd. Ja. Dat had mijn leven verloren, dus dat wil ik. Dus daar ging ik dan wel heen. Het is wel zo dat ik dat wel op waarde kan schatten. Dat is wel heel wichtig geweest voor in mijn leven. Ja. Dus dat vind ik eigenlijk helemaal, dat je daar ook wel wat van waarom doet. Ja. Nou, Lico zat ik naar die mensen gaan in Italië om te of de reunie dus het is me ook aan, maar ik waardeer het wel. Zo, het is net, maar het is ja. En die reunies... Ik zie nou meer in reunies dan in volleybalwedstrijden. Ja. En reunies, en ik bedoel het helemaal net als zo dat haast, ja. Maar ik zie vooral bijvoorbeeld wel eens bij de Tour de France komen natuurlijk altijd al die oude wielerhelden, die komen dan weer in zo'n village départ en ze slaan elkaar weer op een schouder. En aan de ene kant, dat kan ik me heel goed voorstellen, want dat brengt iets weer om bij hun. Maar het kan natuurlijk ook iets heel zieligs hebben. Zo? Het straalt op mij soms, ik haast uit zo'n reunie van ja, je verlangt eigenlijk vreselijk waarom naar die tijd. Wat je hem nou net meer, dat gevoel kan je hem nou net meer vinden. Nee. Maar dat haast zo totaal net. Nou wist dat we hebben het nou over haar, dat echt van u is. Ja. En dat is net van de volleybalbond of zo. De volleybalbond begint er nou weer wat mee. Ja. Er is nog een vereniging, de Volaren, dat is hartstikke mooi, van oud internationals. Nou, dat is echt hartstikke mooi. Ja. Maar dit is van 96, 92, 88. Dit is eigenlijk uw verhaal een beetje. En wij worden net uitnodigen voor bij wedstrijden of zo, in het verliezen. Dat komt nou. Ja. Dus dat wie meer behoefte van uzelf. Ja. Dus het is net, ik vind het net zielig. Ik vind het alleen maar leuk. Ik bedoel, verleden hier, ik zei nou, kom maar bij u thuis. We gaan de vrouw die mij varen met de sloep en we gaan een mooi tochtje even en we komen weer om.
2 vrienden van mij die hier een tekenkleer. We hebben heerlijk eten. Nou, gewoon bijnwanderwijze. Gewoon op een boot. Dus is de kist direct naar de oude stappen. Dus het is bijnwandelen. Dus dat weer hartstikke leuk. Ja. En heel simpel. En ja, ik vind dat net zielig. Nee. Ik en net. Nee. Misschien nog wel, Ja. maar nee. Ja. Maar ik snap het wel. Het brengt geen verlangen bij waarom. Van wat zoek dat graag Nee. nog een keer beleven willen. Het is een mooie Nee. herinnering en dat is ik leer. Nee, ja, ik zou het zo goed doen. Maar dat is meer zo van, omdat het zo mooi geweest is. Maar het is net, nee, het is net... Het is geen gemis als het nou net Nee. meer ervaart. Ja. Nee. Het is een heel mooi film. Ik zie of ik die vinden ken. Ja. Dat is maar een kwart stukje. Je haast vast wel eens jongen. Dat is wie van de VPRO een profiel van Jim. In 96, of dat Guido 96. En daarin lezen ze heel mooi uit. En daar spelen ze, volgens mij, dat is een hele grote rol. Maar ik even zien. Nee, van Guido Gursen? Nee, dat wie net dat hele verhaal van Guido Gutsen. Wat dan? Ik zal even zien of ik het vinden ken, ja? Ja? Maar dat zet wel heel mooi dat was toch eigenlijk ik de hele jongen al praat. Over hoe je mooi met omgaan en maar die acceptatie bezig bent. En hoe dat in 96 te plak valt. Oké. Zeg maar. Maar dan moet ik hier even wat omsteken. Even zien hier ook dat zo. En dat wanneer is dat van de VPRO? Ja. En dat vond ik op YouTube. Oh, dat... Oh, ja. Zo. Oh, dat is net dat verhaal van Guido. Nee, dat hak ik jongen. Dat wie een keer een andere tijd in sport, denk ik. Dat zou samen kunnen, ja. Waarin de rol van Guido of Ja, die hoe wordt- hij het ervaren. Ja, in die instelling. wordt meer ontspuien, zeg maar. Zo van, Ja. ja? Nou ja. Ja, daar was het mooi maken. Daar wist wat hij wilde net. Maar hij was wel... In dat verhaal weer natuurlijk wel duidelijk dat hij... of waard... Duidelijk dat hij net Nou, wist dat de is minst populaire is, maar ja. in de club weer. Nou, dat wie dat verhaal van... Dat ik... wat ik niet zei, zo van... Hè, in 88 mochten wij naar de Olympische Spelen daar. Ja. En dan mochten we de fotocamera naar mij. Ja. Maar in 96 mocht het niet meer, van u zelfs net. Nee. En dat is uiteindelijk... Dat is, hè? En hij hier nog... De fotocamera. Ja, steekt de camera bij zich. En dat gie dat zet een verkeerde pickorde of zo? Of dat Nou ja, zet hij hij is weer bezig met dingen boeten dwarp als in het dwarp. Ja. En dat weer een beetje zo van, nou, dat weer het. In die documentaire, die ik me herinner, of die reportage, Ja. waar hij een beetje deels uiteindelijk als de pispeel. Die het haast pesten waar, omdat Nou ja. hij Limburger weer en Oh, omdat oh nee, want dat soort dingen. Maar- Ik heb een verleden direct nog weer praten. Hoe met die reunie dan. Ja. Nou, hij zei, hij kon niet komen, maar hij zei, ik wil eigenlijk graag komen. Het was voor het eerst dat hij dacht van, nou, ik wil eigenlijk wel weer komen. Ja. Ja. Dus dat weer Hij had eigenlijk... het dus wel echt moeilijk gewoon mee. Ja. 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 Ja, En dat praat is... hij hem dat dan ook uit later of net? Hij heeft toen er gehoord van Nee. wat is er misgegaan of wat hebben wij Ik had verkeerd het in? nooit met hem persoonlijk net... nee. Ja, met die hele uitsturing, daar ben ik net bij belutsen trouwens, Nee. bij die uitsturing. Ik weet net, zien bepaalde mensen ontwikkelen. Ik geloof dat Blanchet, Ron Zwerver en Swan, Blanchet en Guido Olaf. Gutsen, volgens mij, wat ik weet. Ja, en Olaf misschien ook nog. Ja, En Henk-Jan Held volgens mij. dat zou kunnen. Maar dat is wel hartstikke En Bas van der Ik Goor. denk dat het wel Jenlien is dat ik hem jongen heb. Maar, ja. Maar daar zegt dat toen en dan dacht ze van, dit is heel oors als wat ik Ja, ervaren heb. ja, ik bedoel, dat is een beetje, ja, zo ben ik zelf natuurlijk ook wel eens een keer terecht wezen. Ja. Op, zo van, nou, dat wil je net. Nee. Nou ja, dat zijn de regels en dat ben misschien ja.
Maar denk je dit dus net hoor? Nee, wat is dit? Want dit ken ik net. Ik zit hier Charlotte. Ja, dan is het vast wel. Ja. In de voorrondes wint Nederland wedstrijd na wedstrijd. Dit is een stukje uit een langer programma. Ik hoor het lange programma net vinden, maar dat is dus een onderdeel daarvan. Een stukje van 4,5 minuut. Maar even zien. In de voorrondes wint Nederland wedstrijd na wedstrijd. Tunesië, Joegoslavië, Zuid-Korea. Ze zijn allemaal geen partij voor de lange mannen van Oranje. Onze basis 6 stond altijd vast. Dat wisten we, joh. Als ze gewoon rechtop staan, dan speelt altijd die 6. Dat zijn de jongens die het moeten doen. Het veld is 81 vierkante meter, 9 bij 9. Daar staan normaal gesproken 6 mensen van 2 meter op. Die moeten het veld daarin gaan verdelen. Elke millimeter, elke centimeter moet besproken worden. Want 1 actie van een speler heeft gevolgen voor de andere 5. Nou ja, je hebt je bal naar links voor. Daar stond of Ron of Guido. De bal komt door het midden. Daar stond of Henkie of Bas. De bal kwam achterover. Daar stond Olof. En we hadden er ook nog een pipe. Dat is de aanval achter de 3 door het midden. Peter Blanchet. Bas van de Voort. Fantastische aanval. Maar dat betekent dat je dus al net meer bij die beste size is in 96. Nee. Nee. Nou, dat is... Dat is een soort super sub. Ja, maar ik heb ook... Ja, dat is ook zo. Maar ik weet wel... in Bulgarije... Toen zakken ze trottiers in. En toen moesten ze daar. En toen moest ik, ja. Dus uiteindelijk... dat is een Henkie. Ja. En dat is Basje. Nou ja. En we dienen uiteindelijk met z'n trein. Ja. En Basje die kon alles. En Henkie die kon goed aanvallen, maar die kon wat minder blokken. Was weer toen de beste zo ongeveer? Ja. En ik kon beter blokken en minder aanvallen. Dus wij winnen eigenlijk een beetje... met z'n trein steeds wat heen en weer. En bij de ene wedstrijd wie dit wat meer nodig en bij de andere wedstrijd ook. Ja. Ja. Dus maar dit wie in principe de basis, ja. Maar ik ben direct... wij kwamen... Mike, zie je het direct nog? Mike van der Goor, de broer van Bas. Ja. Ja. He, die wie dan ik, maar die kwam dan regelmatig voor de sprongsurf. Ja. Dus dat wie... en nou, die wie net een concurrent voor hun twaan. En ik wie meer een concurrent van. Ik moest hun scherp houden. Ja. Daar kwam het eigenlijk een beetje op deel. Ja. Dus nee, ik ging mijn... En wisten ze dat toen Joop Alberda daar bellen van ik had niet nodig? Dat wie om deze rol? Toen zei ik nou, ik wil wel op een bank zitten. Nee, hij zei ik wil dat je moet het zo moeilijk maken. Ja, ja. Maar dat wist net in de veronderstelling dat ze bij die... Dan wisten ze al dat ik zit net meer bij die eerste sizes. Maar ja, dat wist ik al, ja. Maar goed, dat is en uiteindelijk... En zou Joop, ik had die nodig voor de sfeer in het team? Nou, nee, maar wist wat het is? Dit is in je wedstrijd. Maar dit is een toernooi, dat wordt 3 weken. Ja. En 3 weken hier ben, hè? Dat is dus het leuke. Het is net in je wedstrijd. Nee. En je kan net eens een keer... Je kan echt eens een keer mindere die hebben. Zo simpel is het. Nou, dat wie toevallig ik zo. Ja. En je kan het 3 weken op je top. Dat kan het. Nee. Dus dan maak je een bepaalde... Ja. Opbouw je nou. En dan ga je gewoon... Misha, de tweede spelverdeler, die vind ik heel belangrijk. Ja. En dat, net omdat hij volle beter weer als Peter, maar hij moest Peter beter maatje terug daar gewoon te wijzen. Ja. En net de volle concurrentie om Peter te gaan. Nee. Dus Peter die moest zichzelf groot vielen, maar Sonona moest er eens even een prikje hebben. Ja, oké. Dus stel dat je daar een hele sterke man achter zet, dan wie Peter net zo goed was dat hij... Dan weer die onzeker worden. Ja. En dan... Dus in die zin is dat ik altijd... dat is hetzelfde als in het begin van het verhaal. Met die orde garde, zeg maar, die 4 wissels. Ja. Uiteindelijk is dat... uiteindelijk is dat... bij de trainingen... Daar speel je het uit. Ja. Dat weer die een rol om en dat, ja, de boel onder druk te houden in die zin. En ze nog op te vangen. Zijn wij 40 jaar? Ja, ja. Had hij het nog dat?
Opscherp. Ogenblik hier. Wel heb kunnen ontwikkelen, wat voor allemaal is het debet aangewezen dat ik ook een spel heb kunnen ontwikkelen. Wat... Ogenblikje hoor. Ja. Bas van der Voort, een fantastische aanval. Ik hoef me nooit zorgen te maken of die bal wel op een normale manier komt. Die komt namelijk altijd. En dan kun je dus één stap verder denken. Namelijk niet, komt die bal goed? Nee, wat doet de tegenpartij? Of wat ga ik doen? Hoe ga ik hun spel ontregelen? Dus het gaat eigenlijk één fase verder. En dit is typisch Olaf van der Meulen. Uit onmogelijke posities dan toch die bal goed slaan. Als we in rally-situaties kwamen, dan stond Olaf warm te draaien. Dat was zijn ding. En ja, ook de aanwezigheid van Guido, en dat geldt trouwens voor allemaal, is het debet aangewezen dat ik ook een spel heb kunnen ontwikkelen, wat natuurlijk fantastisch liep. We wonnen alles en eigenlijk zoals we jarenlang speelden, elke tegenstander die we zo'n beetje tegenkwamen, als de tegenstander maar niet Italië heette, werd verpletterd. Maar in de voorrondes heet een van hun tegenstanders wel Italië. Deze mannen in het blauw zijn ijzersterk. Ze domineren de internationale volleybalcompetities al jaren. En ook nu bij de poolwedstrijd zijn ze tegen Nederland oppermachtig. Nederland wordt afgeslacht. 15-7, 15-7, 15-13. Volledig van de mat gespeeld. Ron eruit, Peter eruit, ik eruit. En wij moesten altijd op ons toppen van ons stenen lopen om die Italianen bij te houden. En als we dat even niet voor elkaar hadden, ja, dan gingen ze er ook gelijk overheen. Dan konden we het ook niet meer trekken en dan viel de een naar de ander. En dan waren we ook klaar. Dat hadden we de jaren daarvoor ook al regelmatig meegemaakt in dat soort wedstrijden. Van dezelfde ploeg in hetzelfde toernooi verliezen. Nee? Nee. Dat ken hij net. Waarom dan? Nou, dat is heel vaak zo. Dat ken wel, maar het gebeurt heel vaak net. Voor een 3-0 overwinning op de Nederlandse ploeg. Slechte stop trouwens van Guido Visser. Hebben we wel eens eerder mooi maken, hè? Door een lijnrechter want de bal gaat buiten. Nou ja, bij mij gelijk natuurlijk alle voelsprieten op scherp. Om te kijken van hoe de verhoudingen weer binnen het team lagen. Wie krijgt de schuld in de schoenen geschoven voor die wedstrijd. Wie wordt erop afgerekend. Een goede draai om je oren geeft iedereen ook wel weer het besef van ja jongens, het is nog niet genoeg. De volgende wedstrijd is men altijd wel weer scherper bij de les dan dat je daarvoor relatief eenvoudig wint. Nee, hè? Ik weet niet wat het is. Je zit extreem veel met elkaar opgestapeld. Niet omdat je vriendjes bent, omdat je goed kan volleyballen. Dus het is best wel een opgave. De stinkpoten van Ron Zwerver altijd. Die jongen die zweette nergens, behalve bij zijn voeten. Ja, dat is geen pretje. Hè? Daar lag ik vlakbij. Heel dichtbij. Nou, het stonk er wel. Ik had altijd wel een bijgeloof daarin. Ik had altijd een zwembroek aan. En dat had ik ook op EK's, WK's en dus ook op de Olympische Spelen. Die ging er wijs niet in. Daar speelde ik allemaal wedstrijden in. Maar dat ging van de eerste wedstrijd tot de laatste had ik die aan. Wat Olaf bijvoorbeeld wel eens had, dat hij wat langer, die had weinig trainingskleding bij zich. En dat was nou niet degene die dat eventjes uitspoelde of even ging wassen. Ja, die gozer, dan stond je bij hem in de buurt. Ja, dan gingen ze wat van je stokje af. Met de zoutvlekken onder zijn armen en zo. Joh. En dat was ook hun kunst. En volledig gele sokken die helemaal stijf stonden. En dan slipt het zo bij op de kamer? Ja. Even kijken waar die ligt. Dit is hem. Alle toernooien van het Nederlands team ingespeeld. Ja. Gewoon een zwembroekje van vroeger. Ja, hij is verkleurd. Hij is... zit je op een heel klein kamertje met z'n tweeën. Ja, je hangt het even te drogen. Ja, werd niet gewassen. Trainingskleding werd niet gewassen. Dus
Na 11 dagen, nou ja. Knap dat ze vol naast bij hem. Ja. Hey. We vliegen eruit. Wacht even hoor. Dat was niet de bedoeling. Ja. Gianni met de... Oh, dit is een oorfilmpje. Wacht even. Wie hoort dan ook gewoon die dan? Weet ik niet. Ik denk dat die oren gewoon al oren is. Dat die... Omdat het maar zo'n fragment weer is, hè? Even kijken. In de voorrondes? Ja. Vroeger. Ja, hij is clear dan. Dan is hij clear. Ja. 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 Wacht even. Nee, dit is weer eens heel los. Want dan hoort hij nog wat zien laten. Even kijken hoor. Zie je dat ik dat zo vind, hè? Ik vond ergens nog. Ja, hast du die laatste finale beelden wel eens waarom, jongen? Gianni met de... Want wij kennen alle jaren alleen maar die laatste klap hast nog, want die zit in je geheugen van die Italiaan die er in slaat. Maar zegt er wel eens aan... Ja, dit heb ik wel eens vaker. Ik heb wel eens vaker gezien. Ja, dat zei ze, kijk, dat is weer heel vreemd. Ik heb nooit het gevoel verliezen zoeken of zo. Nee, Terwijl we een paar keer zij had een paar keer op matchpoint staan. Ik heb hem laatst had ik dit stukje zien. Het is op een gegeven moment inderdaad 12-12 en dan je mat tot 15 of 12 punten verschil. Ja. Dus je wint nu dadelijk met zo'n 15, maar dat is tot 15-15 volgens mij gaat steeds gelijk op. En je mag inderdaad één keer matchpunt achter staan. Ja, volgens mij een keer. Ja. Dus je kan het kwart heel goed door de kant. Ja, dat is ik zo. Ja. Maar dat gevoel ik net zo. Dat is zo niet meer. Was het zo'n wedstrijd nou helemaal op die netvlies of net? Nee, helemaal niet. Nee, hè? Nee, ik ben er heel slecht in. Als Peter juist, die wist precies hoe het ging en het puntenverloop en weet ik het wat. En een beslissende rally was ja. Hartstikke net. Nee, ik net. Want in het stukje, die laatste er komt dus maar één. Of is het net tegen? Ja, dat ben ik, ja. Het is het enige moment dat er even niet komt. Oké, ja. Althans, voor het blok even. Ja. Ja. Guido Gutsen, opslag is goed. Benadi. Tegen de handen van Bas van der Goor in de tribune. Het is 14-14. 2 punten verschil aan het einde van de vijfde set. En ik is het goed. Ja. Maar zo'n moment, ik loop net op die netvlies dingen. Nee. Dit weer die laatste. Die laatste actie in het Nederlands team. Zo is het nog toch? Ja, dat hij staat niet ingeheugen. Nee. Ja. En dan is het matchpoint voor de Italianen. 15-14. Shit, is ze? Ja, dat is hem. Ja. En ook in het dus dienenwijze. Ja. Ja. Maar dat is net. Nee, maar dat vind ik het. Ja. Dat. Dan... Bas van der Goor slaat hem in. 15-15. Velasco. Nee, want ik weet wel een wedstrijdje in de Bulgaren. Ja. Alberda heeft niks meer te wisselen, heeft geen time-outs meer. Nederlands team moet het zelf doen. Bas van der Goor is goed. Dat wie de. Gepakt. Dansen op 16-15. Buiten de lijnen was het. Nog een keer. Dit is wel fantastisch, hè? Ja. En die gaat buiten de lijnen. Wordt tegen Pavia verslagen. En het is 16-15. Matchpoint van Italië weggewerkt. Nu matchpoint voor Nederland. Dus Ja, nou haal je hem. Want Nederland heeft opslag. Italianen kunnen 16-16 scoren, maar die is heel slecht.
En nu kan hij alleen maar over het net gespeeld worden. Nu kan Nederland het afmaken. Rondzwerven. Maar nog niet. Toffoli. En dan Gianni. Nee, buiten dan Tenor. Ja hoor. Nederland wint met 17-15. De vijfde set. En Nederland wordt Olympisch kampioen. Ongelooflijk, wat een fantastische prestatie. En wat een karakter om in deze vijfde set met een matchpoint achter nog terug te komen. En kijk, Ron Zwerver, en was van tevoor. Huilend Ron Zwerver. De droom die hij in Barcelona al wilde waarmaken en niet uitkwam, is nu uitgekomen. En kijk, het fantastische spektakel van de Nederlanders. Peter Blanchet gaat helemaal uit zijn bol. Loopt het hele veld op. 17-15 in de vijfde set. Je ziet de coole cijfers. En je ziet nu het verschrikkelijk enthousiasme van het Nederlands team. Maar voor een laatste ultieme punt is het natuurlijk wel een beetje lullig. Moet een antenne omslaan. Ja, maar dat is wel vaak zo natuurlijk. Dat de bekroning van Maar het is, wat dat betreft is een gouden medaille is heel bijzonder. Ja. Maar het is uiteindelijk, het hele oeuvre, zeg maar, vind ik volle mooier om te beginnen. Of in mijn gedachten dan alleen nog dat laatste. Ja. Want uiteindelijk, het hier gelijk goed door de kant kennen, dat is ik zo. Ja. Ja. En dat was mijn hele leven, dat wie net oors geweest. Nee. Volgens mij, nou weet ik net, denk ik net. Nee, maar misschien, maar dat beleeft publiek oors als ja, de deelnemer. Maar het is ook het publiek die er een waardering aan hangt, of de media. Ja. Het is Zeker dan, wij als publiek weten eigenlijk dus alleen nog maar het laatste punt. Ja. In mijn herinnering zit eigenlijk alleen nog maar die klap van de Italiaan boet niet antenne aan. En bij die zit er 15 jaar gaat er om vooral. Ja, zo, ja. Maar zonder die laatste klap van de Italiaan, hier ik die 15 jaar oors waardeerd. Uiteindelijk. Ja, misschien wel, ja. Ik dacht, oh ja, dat is een man die het vroeger een keer volleyballen en dat goed ging. Maar dan wist net die gouden Olympische winnaar. Dus het is eigenlijk heel raar dat bij het publiek zo'n moment eigenlijk alles is. En dat zou het als oeuvre beschoft. En eigenlijk zou het van, nou ja, mijn carrière, wie kreeg ik een mooie wedstrijd zonder die gouden. Ja. Want dat wie al, dat weet ik wel. Dat tenminste, dat denk ik wel. Ja. En uiteindelijk heb ik gouden jaren gewoon, met name in Italië vind ik zelfs, ja. Daar heb ik een hele soort, dat vind ik eigenlijk het mooiste steekje. Ja. Ja. Mooier is dit? Ja. Ja? Ja, dat mag ik misschien net zeggen, maar dat vind ik wel een heel mooi stuk. Ja. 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 Daarom waardeer ik dit ook wel. Maar, en het is ook wel heel bijzonder. Dat klinkt misschien, ik had er wel eens vaker over maar in en die snapt het dan ook net. Maar ja. Omdat het topsport is en omdat ultieme heegste doel gaat. Misschien is het daarom. Ja, maar dat is ook het, waarom. Ik heb ook wel een Europa Cup gewonnen en dat 2 keer of zo, maar dat is dan echt heel bijzonder. Maar waarom is, als je wereldkampioen bent, waarom is dat minder als Olympisch kampioen? Omdat wij dat nationaal zo bepaald hebben. Ja, dat bedoel ik. Maar waarom is dat bij het voetbal in ons? Dat is ergens de verklaring omdat voetbal eigenlijk pas heel let zijn entree in die Olympische Spelen maken had volgens mij. Ja, vanwege het geld. Ja, er mochten eerst alleen maar amateurs wezen en daardoor in die voetballers net nooit mooi. Nee. Maar goed. Maar wij hebben inderdaad voor die bepaald het etiket wat er opgehangen is, terug een oor. Ja. Dat is niet eens heel belangrijk. Ja. En daarom is het wel heel belangrijk voor mij. Maar ik zou dat oren net graag missen willen. Nee. En gelukkig goed net te kiezen. Maar als het moest, zou je dan leven die gouden plak inleveren? Nou, ik lever niks in, maar ik bedoel, als het moest. Dat ken het. Maar als het moest,
zo slecht die gouden plak inleveren als die Italiaanse heren? Nee, ik wil meer zeggen van dat ik van in Italië nog meer genoten heb. Ja. Dat is het. Het is net dat het minder wordt is, maar ik had er nog meer. Ja. Ja. En ik denk dat dat het. En dat is het verschil misschien met Zwerver en mij. En die had zijn hele leven daarvoor misschien, ik en net. Nee. En dat is echt het verschil met Schelinger en mij misschien. Ja, want dat is ook maar één ding wat telt, ja. Van mij net. En dat weet je hem van elkaar, want je kennen elkaar al jaren. En dan zit je bij elkaar in die boot op zijn reunie. Ik als eerste naar Italië ging, denk ik. Ja. Ja, dat weten we wel van mannen, denk ik. Maar spreek je hem zo excuus naar elkaar? Nee, ik denk het net. Nee? Nee. Maar ja, wanneer hij... Als er nooit een keertje in Zwerver zijn van... God, wat wist nou eigenlijk een raar fanatiek baas vroeger? En had Zwerver nooit een keertje in die zijn van... Wat wist nou een rare, nonchalante... Nee. Nee? Nee. Nee, want dat ben ik net. Ben ik een rare nonchalante? Dat zei ze. Misschien in zijn eigen. Ja, nee, maar ik snap het wel. Nee, dat weet ik net. Nee, misschien wel... Ja, nee. Dat is nooit... dat komt nooit zo ter sprake, nee. Dat hoeft ook net om mij, toch? Nee? Nee, om mij net. Nee. Ja, ik had er nog een medaille over, maar... Nou, ik ben er wel nieuwsgierig naar van hoe staat... Is het... nou ja, eigenlijk is uiteindelijk de achterliggende vraag... Moet alles beneemd worden of is het genoeg dat je soks van elkaar wil vielen en is dat prima? Ja. Sommige mensen hebben behoefte om alles te benemen. En oren die zitten van, nou ja, dat... Nou, het hoeft voor mij net beneemd te worden. En ik net... weet je, dan hang je direct weer een etiketje, jongen, natuurlijk. Ja. Maar het is wel zo van... Dat het wel belangrijk is dat je... maar een ander omgaan. En ik... in het veld... net... het idee heb van nou, ik zal daar eens even een slechte paasje aan. Of ik zal daar eens even voor lul stellen. Of nee, dat. En ik denk dat dat het belangrijkste is. En wat er boeten het veld gebeurt, nou, dat het alleen nog maar helpen kan om in het veld beter, en dat is dus wat ik zei, 1 en 1 is 3. Dus dat je dus beziek je om een ander te helpen. Ja. En dat besef, dat kwam later. Ja. Want eerst wie het 1 en 1 is 2. Ja. En dat is denk ik wel het verschil. Dat het... ja. Nee, maar soms is dat misschien is dat nederig soms. Misschien wie er wel eens wat dat het vol iets praten voor de mat of zo. En misschien is dat ook wel goed was bij u. Misschien heb je hem dan die tol weer net nodig. Nee, dat zou samen kennen. Dat zou samen kennen. Maar goed, ik denk dat we eigenlijk alles wel nodig gewoon hebben. Moesten om je te komen. Dat denk ik wel. Nou, kijk eens. En dan komt dat verhaal weer van discipline en van oerenmaatje, ik zoiets. Ja, dat mag toch gebeuren. En je kan net wat minder oerenmaatje en hetzelfde presteert. Dat kan ik me niet voorstellen. Nee. Dat het zomaar gebeurt.
Dus er moet wel wat, er moet ik een bepaalde basisconditie wezen. Dus je moet, ja, het is wat dat betreft is volleybal natuurlijk ook een... bij de Olympische Spelen is het begint de eerste dag, wij wie net vaak bij de opening. Nooit eigenlijk. En misschien soms bij de sluiting. Maar in principe is volleybal een van de sporten die van de eerste tot de laatste dag georganiseerd is. En wie is dan een boogschutter, dan wie is het in de eerste dag leren. En wie is een judoka, dan wie is dan moest je dag 4 uur beginnen en dag 4 koest klaar wezen. Of zo. Ja. Om je heen bij zo'n Olympisch dwarf, hartstikke leuk altijd. Maar dat weer een soort oude leiding. Zo van nou, alles om die ene wie al kleren en de oren moesten nog beginnen. Ja. En wij moesten van de eerste tot de laatste. Dus dat weer qua conditie natuurlijk een dingetje. En ook qua concentratie. Zo van nou ja, zo van, je kan net 3 weekenden zitten. Dus dat weer het verhaal van nou ja, dat je nooit met 6 spelers doorgaat. Je doorgaat altijd met meer. En dat het echt, nou ja, van wanneer maar we er wezen, wanneer maar we pieken. Ja. En dat is, ja, dat is een trainer natuurlijk, die moet dat natuurlijk uitvogelen. Ja? En dan had er ook nog eens een keer 12 man nodig op het juiste moment. Dus ja. Dus het is een heel karwei. Ja. Dus. En op dat tijd dat we daar spelen moesten, ging ik daar net zo vol gedoe te mij. Nee. Maar nu had ik er wel waardering voor. Ja. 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 Maar dat is toch die filmpjes al hier heeft je. Leuk hè? Ja. Dit is die gewoon op YouTube. Ja, die vet, DVD die is wel van mijn mic rijden zoals. Oh ja, nee, maar ik zal hem zelfs ook wel hebben, daar niet van. Ja. Maar, nee, maar dit is gewoon op YouTube. Ja, ik kan alles zien, ja. Ja. Was het nou een windje? Nou, hij is wat wetter of zo. Wetter? Ja, wetter, wat is dat? Fastful, denk ik. Ja, wist. Het bloot waaien, hè? Ja. Of is het volgens mij is het dat ik voorspeld. Ja, hè? 3 of jou of zo. Nou, Kim wel in hetzelfde glaasje. Nee. Nou liet het ook nog wat. Ja. Oh, het mag alleen maar een wasje. Nee, dat doe ik net. Oh. Was het lever in hetzelfde glaasje? Nee, maak het er niet zien. Maak het niet zien. Nou, dank je. Alsjeblieft. Wie dit in eigen idee trouwens, begreep ik hier dit hele project? Tegen mijn collega Wibo. Ja? Wibo die wil heel graag wat doen bij deze studio. Door ze meer dingen bij Omroep Friesland. Oh, is dat zo? Die zit eigenlijk steeds te ziekje van wat kun je daar meer mee doen. Oh, zo. En ik wil heel graag eens een keer een heel lang praatprogramma. Ja, ja. En nou ja, dan komt dat op een gegeven moment wat bij elkaar. En toen hebben we een keer tegen een soort van wild plan bedacht van... Als we dit ding nou eens op Engelsman plaat zetten. Weet je wel? Zo'n onbemande watplaat. Ja. En helemaal in de rimboe. En toen ben we ze wat begonnen te zieken van hoe dat kennen. En van waar is de Engelsman plaat eigenlijk? En die wie van Staatsbosbeheer. Oh. En die zijn van, nou, dat kind wel vierten. Ja. Oh, is dat zo? Ja, maar die vonden het idee wel leuk, dus die begon toen mooi eens mij te denken en mij te zieken. En zo kwamen we op Vlieland te lonen. Ja, of tenminste, dat het daar mogelijk weer. Ja. Nou ja, en dan op een gegeven moment dan bleek het te kennen. Ja, en het idee weer een beetje, 24 uur met, daar ligt het natuurlijk inderdaad een beetje op. Dus luidt het vrij dichtbij. En dat
vind ik echt altijd een heel leuk programma. Alleen nog, wat ik daar het nadeel van vind, is ik vind die studio zo lelijk. Dat clean, wietige ding. En toen we hier maar dit idee, toen zei van ja, maar als je dit dus meer in de natuur zetten, dan krijg je een soort van extra gevoel. Ja. Weet je dat je net zo opsluitend zit in zijn studio of jou dat is ook heel bijzonder. Maar dat je echt naar boeten kennen en dat je echt een beetje in je werk kennen maar je omjouwing. En dat vind ik het mooie van dit idee. Ja. Ja. En toen, toen ben we wat aan het rekeningen in de zaal van kinderdagjaar. En dan, toen kwamen we erop uit van ja, dan moet het eigenlijk wel in 1 week, maar je dag het wel. Want je dit ding steeds opnieuw opbouwen dat is net het wan. Nee. Dus dan moet je het in 1 week doen. En de nacht vind ik leuker dan de dag. Nee, je kunt het ook wel dag doen, maar in de nacht zit je in een meer intiemer gevoel of zo. En dan mag maar 4 nachten achter elkaar doen. Ja. Dus zo hebben we dat voor het eerst zien. Ja. En eigenlijk vonden we dat al heel wel leuk. Zo, nou, doen we nog een keer. Ja. En zo zitten we hier nou. Ja, mooi. Maar dat is uiteindelijk die studio die wordt vaker gebruikt. Dus als het Scootsie-journaal zoals bij de Omroep Friesland, dat is ik vanuit deze studio. Alleen dan zet ze hem op zo'n groot vrachtschip. Ja. En dan wordt dit ingericht als studio. Ja. En dat wij soms live bij evenementen of zo binnen, dan bouwen ze dit ding ook echt op. Oké. Ja. Nee, mooi. Ja, vind ik. Ik vind het een leuk project, dit. En daar ben je nog uit aan het werk daar? Ik zie het niet correct even toen stond de pisje in wist. Ik weet dat eigenlijk nou goed zien kan, omdat we nou wat trouwens eigen lucht in het zien moeten. Maar hoe volle lucht is het eigenlijk nog aan die horizon, Jos, hè? Aan die lijn. De banen daar al je lang, want dat is net kust. Dat is geen kustlijn daar, die ook. Dus daar zit van alles op zee. Ja. Ja, dat is vrachtschepen. Dat is heel wat, denk ik. Ja. Ja, nou, dat kan ik zo zeggen. Het kan Engeland net wezen. Dat zou een raar voordreun wezen nou. Ja, we hebben me loslagen. Ja. Ja. Dus de meeste, hast nog wat leuke gasten in je Nee, dat is de leukste. Nee, weet ik, maar Morgen hebben we Rinus Ritskes. Oh, dat wie... Een zenmeester is dat. Ja. Die is eigenaar van zen.nl en dat is een soort van netwerk van zen-squallen. Dus als je mediteren wordt, dan kun je dat op een zen-opleiding doen. Oké. En daar zijn er een stuk of 30 van in Nederland of zo aan die vallen. Dus uiteindelijk al je onder hem. Oké. En hij had zelf hier in Japan in kleesters zitten om het hele mediteren onder de knibbel te krijgen. En ik zit nou heel oneerbiedig had hij dit jaar. Ja. Maar hij is een zenmeester, dus hij weet alles van mediteren. En hoe komt het erbij? Zen-boeddhisten. Hij bent hier in... Nee, hij is wel Fries van oorsprong, maar hij woont in Malden bij Nijmegen. Ja. En dat vind ik leuk, want hij is net heel bekend. Tenminste, net een echt bekende Nederlander of een bekende Fries. Maar man, die weet een heel soort van zen-boeddhisme en van mediteren en van filosofie weet een heel soort van. Dus dan krijgen we zo'n jong. Ja, dat is wel heel wat hoors. Een totale orenwedstrijd werd dat. Ja. Ja. En dan hebben we Greetje Bijma, zangeres. Ja, die is van de muziek, ja. Ja, dat soort jazz en improvisatie. Ja. En dan hebben we Fred B. Bilker, de burgemeester van Kollemeloon. Ja. En tevens Oranje-kenner, die weet ik een heel soort van oranje is. Dus dat is wel een totale oranje. Ja. En dat is het leuke feitelijk natuurlijk, dat je 4 totaal verschillende nachten krijgt, maar totaal verschillende gesprekken. Ja. Dus ik wil net 4. Dat is echt de bedoeling. Ja. Je moet net 4 topsporters achter elkaar halen of 4 filosofen achter elkaar halen. Dan, nee, dat leuk ik wel. Is ik in trok al voor. Nee.
Maar het leuke vind ik wel om te zien. Uiteindelijk gaat het eigenlijk een beetje om van hoe staan mensen in het leven en hoe gaan ze met dingen om. Ja. En dus dat het bij die totaal anders werkt als bij andere mensen. Ja. En ergens is dat misschien wel een soort van het grote doel van. Hey, daar is volgens mij een moeske. Oh nee, dat fladdert iets. Nee, het is iets anders. Dat is uiteindelijk, vind ik, een beetje het doel van zo'n programma. Om een beetje wat er niet zei, dus over Dalai Lama en Desmond Tutu. Wat dan heel specifiek is van hoe kun je in het leven staan. Maar dat wij toch met al je verschillende mensen te praten. Die al je op een bepaalde manier in het leven staan. En op bepaalde, ergens binnen het al je hele lichte puzzelstukjes, vind ik. Ja. En juist de combinatie van al die puzzelstukjes maakt het zoiets tot een mooi geheel. Ja. Dat je van iedereen een keer wat leren. Ik kan van mij wat leren, ik kan van de gast van Justin wat leren, ik kan van de gast van Moor wat leren. En als je dat al je bij elkaar optellen, dan krijg je een heel mooi spectrum, vind ik. Ja. Nee, dat is absoluut. En dat is, als het dan over het trainershuis of zo, dan heb ik heb een soort trainerszoon. Ja. Maar je leren van Els niet leer wat. Ja. Ik hoe net wat, bij wie je spreken. Ja. En zo van, nou, zo is die ene keer net in of zo. Of zo doe ik het net. Ja. En uiteindelijk gaat het ook om de optelsom van al die dingetjes die tel je bij elkaar op en dat vorm je. Ja. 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 Ja, dat is wel grappig. Ja. Ik weet nou, ik ging toen naar Italië daar. En toen zei mijn high-tech, zei van, nou, zo is het nog wel aan. Zei van, nee, dat is hartstikke mooi, maar... Zei van, nou... Dus die had ik wel eens even zien vraagtekens, maar misschien wie dat, van mij wie dat zei van, nou, maar ik woon van. Meer de oertjoering, zei van, nou. En dat is ik wel eens even... soms had je dat ook wel eens nodig, zei van, dat soort vragen. Ja. Ja. Zij kwam zelf helemaal uit de sportieve hoek, want dat is wat sportieve zusters en dat is ze zelf. Is dat min of meer toeval of had zij heel wat je daarin stimuleerd en geholpen en om die sportkant op te kiezen? Nou ja, misschien in die tijd wie sport misschien wat minder, mijnheid wie wel die weer wel sterk, die weer wel atletisch online en ik wil wat mijn fysieke dingen mee bezig altijd. En hij wil na de oorlog wilde graag naar Amerika, naar de mariniers daar. Ja. Maar dat mocht net, want hij kreeg onderzoek west van zijn mem net. Die zei best nog zo lang voor het westen, maar nog best even tuut blijven. Ja. En mijn mem die zwom altijd. En die had wel wedstrijden zwom op een grote wiel. Zo. Moesten ze in een driehoek zwemmen. Ja? Ik weet niet. 1000 meter, 3000 meter zo'n rondje of zo. Een flinke afstand dan. Ja. Dus dus die wieden wel sportief online. Ja, zo van. Maar ik denk dat het in die tijd misschien ook wat minder. Het is natuurlijk heel anders geweest. Sport. Ja. Denk ik. Ja. Leef je ze nog? Ja, mijn mem leeft het nog. En je hart niet meer? Nee, mijn hart niet meer. Mijn mem die wordt sneun. Wordt zo 88. Zo. Ja. Nou, het is geweest. Die redt zich goed. Mooi. Ja. Mooi. En toen is al heel jong erdoor dus? Ja, vrij jong, ja. Ja, nou, dat is ook, ja, dat gaat als zo natuurlijk. En in het begin heen en weer, van Dokkum naar Snits. Ja. Dus dan wil ik wel wat om dat heen en weer rijden. Met de bus en met de trein en zo. Dus dat wie altijd wel wat
Het nam een soort tijd. Ja. En op laatst het hier erop naar Heerenveen, dus dan wie Heerenveen snit, dat wie wat dichterbij. Ja. En, maar vond zij maar dat ik weet- vervelend als dat betieven Nou. door het geest? Of had ze dat stimuleerd? Van nee jongen, kies voor die sport en... Nou, nee, ze het wel zo. Dat zij, ik moest maar eens, als ik met je om 4 uur een wedstrijd hier of zien, dan kon ik maar eens nog wel even helpen bij je uit even wat in de tuin, nou weet ik het wat. Ja. En ze zei van, nou ja, dat kan dan ook nog, hè, dat kan ik wel. En ze winnen altijd wel bij de wedstrijden, net zo dat ze er net kwamen. Ze winnen er altijd haast. Maar ja, dan kun je maar eens nog wel wat oors doen. Zo, dat wie doe, zo van nou. Ja, Dat gewoon. was wel tijd, ik is wel nuttig besteden. Ja, zo. Ja. Is nog wel even wat oors doen. Ja. Ja. En nee, wat dat betreft wie dat altijd wel duidelijk zo van nou ja. Net meer of minder als Noor. Zo. Nee. En wat zijn zij toen ze naar Italië geweest? Ja, dat wie wel even een dingetje natuurlijk. En zo van nou ja. Hè, het idee hè, dat je Safir Fort, nou het is net 4, maar dat je Safir Fort bent. Ik zei ook van ja, ik stap op vliegtuig en in Noerke kun je weer in Nederland wezen. Ja. Nou, dat is ja. Dat wie ik zei. En in de praktijk is het natuurlijk net altijd even handig natuurlijk. Ja. Dat je geen opvoert. Ja. En uiteindelijk wie dat wel... nou, zoals dat wel doen, dat wie de vraag, hè, die ik wel eens te jaren kreeg van hem dan. Van mijn heid. Maar wat voor reden? Nou, zo van nou, ja, is het wel degelijk. Hè? Zo, is het wel... Is het wel vertrouwd? Ja, zo. Ja. Dus, nou, achteraf hartstikke mooi natuurlijk. Maar, en ze kwamen mij eigenlijk alle heren. Wie kreeg volgens mij een beetje in de tijd dat mijn heid, die ging vrij vroeg met pensioen, met de fut, wie dat doet. Dus die kwamen mij alle heren. Dan kwamen ze in het autootje. Ja? Dan kwamen ze in het autootje en dan kwamen ze even een paar dagen of 2 weken lang of zo. Ja. Nou, die vonden het ook altijd mooi. Ja. Dus dat wie ik altijd wel. Ja. Die misten dat ook letterlijk. Ja, ja. Doe ik er niet meer wennen. No? Ja. En wat zijn die? Zijn die van jongen, als er heen geest, zwaar dat is een beetje gewone jongen bloost en goed in die toekomst investeert en dus die hield je makers van die toekomst letter? Of zijn ze van geniet ervan en keep je een mooie Lamborghini? Oh, en, zo, nee. Nee, maar dat wisten ze ze een wel. soort van moreel kader, wat ze die daar mooi aan wonnen of net? Ja, maar dat wisten ze wel dat ik net zou wie, dus, Nee? dus dat hoeven ze net te vertellen. Nee. Maar wel zo van hem, maar die adviseur die dan erbij wie, zei van nou, dat vonden ze wel vertrouwd. Dat wie wel ondegelijk mandje. Ja. Ja, en hij wie er ook altijd, en mijn heid wie er ook altijd bij belutsen en zo. En dan, dus dat voelde ik wel mooi natuurlijk. Maar ja, wel mij vertrouwde mensen om me heen en zo. Ja. Nou, Ja. zo. En uiteindelijk, ja, wist de Italiaan hier daarna ik dat het wel eens loesje wezen kon. Nou ja, dat is. Ja, ik had er nooit les van wel ook. Nee. Nee. Dus dat scheelt ook een soort, hè. Dus ja. Dus dat is ook al heel goed kan met mij. Ja, dat klopt ook al hier. Ja. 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 Nee, Lucas Peter Blagier en Rob Graven die kwamen door in Sicilië te spelen. Op Sicilië, in eiland. En, maar die, volgens mij had hij hun hulp nog gaan. Van bepaalde periodes, wist je wel. Ja. Dus ja, dat is altijd wat, nee, daar heb ik nooit les van gehad. Nee. In Noord-Italië wie dat altijd wel goed. Had ik nooit behoefte gewoon daar om wat maar dat zit maar door de kant even op de ziekje, enkel is maar van het moment
even een jel hier de playboy daar te wezen en het jel te verbrassen en daarna te sparren. Omdat het echt een soort van eenmalige kans is om eens een keer zo te leven. Nee. Nooit dacht van, het is een bewuste keuze, maar ik liet wel een komers voorbij gaan. Nee, heb ik nooit... Nee? Nee, zo ben ik net natuurlijk, maar... nee. Ik ben wel eens even op stap geweest natuurlijk, derde. Maar het is, nee, dat past ik net bij me. Dus... Daar zoekt het in zin in, ha? Nou, nee. Nee, ik zat net weten, nee. Nee, maar heel veel mensen die daar stiekem een beetje van dromen, maar niet het net binnen hun bereik hebben. Ja, misschien. Denk je net, haast er toen net af van, goh, maar het lijkt nog binnen mijn bereik. Dus nee, heb ik nooit doen uitgedacht. Nee, hè? Nee. Ik zoek het net weten. Soms dan zie je dat ik wel eens, hè, dat ze het pad ziek binnen, maar dat ze gekke dingen doen of zo. Ik weet het niet. Een gekke autoscape, heb ik nooit gedaan. Nee. Maar dat hoeft net per se het pad kwijt te wezen. Dat kan ik een heel bewuste keuze wezen om die kant van het leven even te smarten. Ja. Dan ga je dat ik maar beleefd. Ja, wist wat het is? Dat wie ik wel grappig. Ik heb wel eens gedacht van maar ik zie ik hier een hoeskeepje of zo, of zal ik dit of dat. En dan wie die adviseur, dat wie een heel degelijk man zie, die zei van ik zei van nou ja, dat kan, maar dan heb je er ook weer zorgen bij. En wat je nu moet doen, is gewoon volleyballen. Dat is één ding. En niet te veel andere dingen. Nou ja, ik dacht, dat vind ik wel een hele wijze. Ja. En ja, hoe meer dingen als erbij verzint, hoe meer zorgen als ik had. En hoe meer dat het van het volleybal afsteert. Ja. Soms kan ik wel eens positief wezen. Maar dat wie in deze net handig. Het woord afleiding had ik twee betekenissen. Ja, nou, afleiding kan heel lekker wezen, maar dat kan je ook uit je concentratie halen. Ja. Nou, hij zei dan krijg je er alleen maar zorgen bij. Ja. Dus hij zei dat zou ik niet doen. Nee. Nou, dan had ik dat. Ik had het dat is ik zo. Dat doe ik net. Ja. Achteraf denk ik van, goh, dat zou wel mooi was daar. Oh, ja. Dat is altijd zo. Ja. Ja. Maar toen is de komers. Ja, nou ja, ik ken het nog wel van, maar ik bedoel, waarom ik ben hier gelukkig. Ja. En op een gegeven moment rent alleen, zei ze het rent. Nou, dat is ik. Ja. Nee, maar het is uiteindelijk wel mooi dat ik wel graag op vakantie erin ga. Ja, weet je nou, dit is maar ik bij, ja, wist je. Dus ja. En dan is het wel noffelijk als je. Ik vind het direct wel thuis. Dan is het door de Italiaanse wien. Nou, dat is lekker. Dat is lekker. Ja. Maar komt er terug dat het uit Italië komt of omdat het een stukje beleving is? Ja, let het allebei wezen. Die lijsten zullen zeker mooi spelen. Tegen, absoluut. Ja. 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 Dus, ja, dat had een mooie rol. Die leefde voor het loon en wat kennis van het loon en van die talen en die cultuur. En, ja. Ja, dat is wel mooi, ja. En als en misschien had dat just ook wel met die voetballers in Spanje vind ik ook wel, ja. Vind ik ook wel Koeman en zo, die ben ik wel en met Barcelona beginnen en Rijk had ik wel. En dat ik denk van nou, dat ben wel warme streken, hè?
Zij bleven er ik van houden. Dat denk ik echt. 20 jaar later komen die daar ik nog. Ja, en ik weet net dat het wel in Engeland zei. Ik denk, dat is misschien oors, ik weet net. Zo dat ze werden, ik weet het ook niet. Ik denk dat het, ik weet er net, ik had er geen verstand van, maar ik kan me voorstellen dat het echt vooral met de eet- en drink- en terrascultuur te maken had. Dat refereert natuurlijk altijd aan een soort van vakantiegevoel. Ja. En ik heb al een eerste 2 maanden in Spanje wonen, in Barcelona, werd ik alles op de terrassen en in de kroegen afspeeld. En dat jouwt een soort van dat jouwt zo'n lekkere sfeer. Ja. Daar verlang je naar waarom. En dat ga je natuurlijk net in Engeland en Duitsland. Dus ik kan me heel goed voorstellen dat... en uiteindelijk gaat het net om dat terras op hemzelf, denk ik. Maar om dat gevoel van mooi met elkaar buiten leven, genieten van die warmte en van die zinnen. Ja. En het goede leven, nou? Dat wint je, dat hapje erbij. Ja. En dat is natuurlijk iets wat een heel plezierig gevoel houdt. Ja. En dat zit natuurlijk volle meer in die zuidelijke landen als in Noorderland. Ja. En als je naar Duitsland ging wist, dan is dat waarschijnlijk... Net zo gewoon, denk ik. Nee, is die leefde misschien net zo in Noorderland. Nee. Nee, en de meesten natuurlijk, kijk wel, ja. Want ik vind het wel... die meesten, ja, dat heb ik getroffen daar. Hier net het ook op een goede plek. Dus ja, mooie vereniging, niet direct. Daarom is het ook zo zonde dat het er niet meer is. Ja. En dat is, maar de meesten ben er nog wel, dus die zie ik hier dan op uiteindelijk, waar het dan gaat. Ja. Die levenservaring is toch je net gewoon, als je destijds daar net voor door is te kiezen. Nee, als je net op die 14e, 15e door is om naar Animo te gaan, of op die, wat is het, 18e, 20e door is om dat bankrasmodel in te springen. Ja, nou ja, goed, wees... Mag ik wel lef hebben? Ja, want het zijn eigenlijk vrij enge keuzes in die zin. Ja. Het is een smelpaad. Het is wel een paard omheen, maar het is wel een smelpaad omheen. Dat zei ik ook altijd. En zeker, er zijn misschien 1000 die het kennen. Ja. Er zijn misschien 100 die het doggen. En er zijn maar 10 die het... helly, ja. Zo. Ja. En dus de spoeling is dun. Ja. En die horen je toch gaan misschien lekker bot hun best doen. Ja, absoluut. Ja. En misschien ook wel dezelfde mogelijkheden ook nog wel gewoon. Ja. Ja. Dus ja, maar ja, dat is altijd. Dat zie ik om mijn baan uit te lezen. Ja, je maakt wel keuzes maken. En een keuzes maken betekent net altijd dat je. Dat het een verkeerde keuze is ook een keuze. Mm-hmm. Maar dan weet je, als je hem zelfs maar maken gaat. Want als ik hem vanuit doe, als ik zeg van doe maar naar die en die squalla, of doe maar daarheen, of doe maar dat net van, dan jou smijt de schuld. Dus hij moet zelfs de keuze maken, zeker op een leeftijd van 18, 20, dan maak je dezelfde keuze maken. Ja. En dat is echt. Maar bedoelt hij maar dat ze het lef hebben om een snelle keuze te maken? Nou ja, ze moeten het wel. Soms de laat ze er wel eens wat op omkomen. Ja. En dan zeg ik, ja, nee. Ja, soms maak je echt voor een bepaalde periode maak je dus je oplaan voor een opleiding. Of je maakt oplaan bij je werkjouwers. Of van, nou, dan wil ik graag op vakantie. Of ik wil. En dat je dingen uitstellen, dan komt het steeds dichterbij. En dan wordt de keuze van je maken. Ja. Maar dan is het nooit je eigen keuze. Nee. Dus ik geef ook altijd, wat altijd je eigen keuze wezen, ook al is de verkeerde. Ja. Dan kun je het alleen nog maar van leren natuurlijk. En,
Ik denk dat ik meer verleden had, misschien als won. Ik weet het net. Ik ken het alleen maar won. Dat ken het. Nee. Maar ik kan er nergens iets uit in de richting van misschien ga ik daar een verkeerde keuze maken. In die actieve carrière. Nee. Qua volleybal? Ja. Qua volleybal net. Nee. Was alles goed in? Ja, alles goed. Ja, dat is een lekker gevoel. Ja. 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 Ja, nee, dat is wat dat betreft, ja. En volle meer hier direct net in zitten. Maar gouden plak en gouden jaren in Italië. Nee, wist, nee. Absoluut. Nee. Want ik ben wel uitleend aan een Treviso een keer hier. Ja. Nou, dat weet ik. Dat is ik. Als ik dat letterlijk ik daar hoe dat al je gang is. Maar daar heb ik uiteindelijk, nou, ik hier er wel een keuze in. Alles weer al helemaal uit regelen en zonder dat ik het wist. En toen kwamen ze bij mij van, nou, zo en zo. De kist naar Treviso daar. En dan spelen ze daar hier en dan kiest dit fietsen en dan komt het dan weer om. En dan, nou, ik zei, dat wil ik net. Ik wil je blijven. Ja. Nee, en toen op een gegeven moment toen gingen ze iets van, ja, maar wij hebben alles al betacht en regelde. En het is al bekonkeld. Ja. Nou ja, en uiteindelijk is het wel terug in. Maar ik zei van, hè? Zo. Dat, dus soms wordt de keuze ook wel eens van je maken. Ja. Ja? Zonder dat je het terug hebt. Ja. Maar dat zei ik van, dat weer eigenlijk een beetje dat weer het leuke van, of het leuke, ja. Soms weer wel voor die managers. Die waren eigenlijk heel wat het seizoen al bezig, maar het seizoen erop. Zo van, nou, als je nou die neemt en doe die. En nou, dan zwaar we dat. Die wordt kampioen en hoeveel yield zit er. En nou, zo. Dat vond ik eigenlijk altijd wel eens wat een. Nou ja, ik denk van, nou, daar ik wel wat meer speling in. Zo van, misschien wel die devil in en misschien wel die devil in. Ja. Maar dat we eigenlijk dat al. waren al van je bekonkeld. Ja, nou, zonder dat we het wisten. Ja. Ja. En net dat precies uitkwam. En krijg eens mij, wat ik zei is van een week op het laatst. Weer alles in kannen en kruiken en in de kamer. En ik moest alleen nog maar even een appartementje uitzieken of zo. Ja. En ze zeiden, ik ga naar terug. Ja. Dat ze zelfs ook mij de hand niet hier zien. En dat ze. Moesten ze, ja, voor 2 weken, in 2 weken moesten ze even hier ophalen. Die zei van nou, dan kunnen we net de competitie net beginnen. Dus ja. Het ben een soort verhaal, Jan. Die is eigenlijk in een periode verzameld. Nou? Ja. Dat is echt wel een soort. Als ik dat spul mooi naam was, met een bedel matten of bedel wollen. Die is graag zien laten wordt, wat graag wil vertellen wordt. Of zoiets van. Ja, maar ik moest even wat meenemen. En ik denk van nou, wat zit ik meenemen? Nou, zie ik je zijn wat uit. Dan ga ik even te pissen, of mag ik nog een pissen? Ja, ik mag even pissen. Nou, als ik pissen eerst, dan ga ik even pissen. Ja, maar ik hoor daar net in, ik ken je wel even. Ja, cool. Ja. Toch? Dan doe ik dat ik. En ik geef er nou even Sjen. Ja. Voor de win of Tjenne win? Wat is lever? Waar komt hij?
Zoals dat, zo'n lichte gloorde had er nog altijd onder de horizon zit. Ja, en ik al die luchtjes daar zo, trouwens, Soort, ja. En daar knippert ik iets over een hele lange lengte. Hier staat ik, jongen. Waar? Ja. Ja. Hup, on, uit. On, uit. En dat krijgt als dit... De groene bedoelt? Nee. Ja, die daar. Oranje en reetachtig. Ja, ja. Wat zou dat wijzen, joh? Dan lijkt het wel alsof er een trein staat, zeg maar. Ja. Nou, dat is dan net een skip. Of wel? En het is ook net een kust. Nee, Wat, hè? het is een Of zo'n wiemoen, ik weet het. nee, betonning. Nee, wiemoen. Ja? Denk ik. Ik Ja, denk maar dat... dat is ook betonning, want het is ook groen en reer. Ik zie niks grins. Ja, Oh ja, daar links. Ja. Nou is het reer, Ja. dat is groen. Maar Dat Riel is, Stefan... dat is dat felle lucht. Ja? Riel Stefan, je had ook Ja. een redenknipperjacht, een lint. Zou dat net... Oh, daar, ja. Zou dat net een wiemoenenpark Ja, dat is zijn? wiemoen, Ja. ja, vast. Ja. Ja. Goh. Ja. Ja. Het is hier binnen lekkerder, hè? Ja. Dan krijg je wel wat vis. Maar steven een biestel in hier, dan zit het bij de kaart. Oh ja. Oh ja, dat scheelt wel, ja. Ja. Nou, ik hier de kwarte broek mee. Ja, heel goed. Ja, dat is de... Ja, die medailles die ik in mij nam. Wat zei? Die medailles. Has die bij je? Ja, die moet ik in mij nam. Nou, verrek. Goh. Nou, had ik samen een gouden Olympische medaille in de hand. Ja, ja. Wist je ook dat? Nou? Ik stek hem even in de boez en ik ren aan de voet. Ja, een beetje. Ja. Hing het hier waar? Thuis? Nee, hij hing het net ergens thuis of zo. Nee? Zie, dit is, oh ja, dit is die. Dit is Barcelona? Ja. Maar we hebben wat, hè? Wat ben die dingen aan sfeer eigenlijk? Ja, toch nog wel, hè? Ja. Ja, gewoon in een relatie. Ja? Ja. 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 En hoe vaak komen ze eruit? Nou ja, het in zijn jam wel. Ja. Gebeurt dat vaak? Nou, soms wel eens op squallen. Ja. Ik zie het zelf eigenlijk ook nooit. Nee, hè? Je zit op de zijkant mens volleybal dan. Ah, het schenk had ze verkocht, hè? Ja, dat jerk, ja. Ja, En we horen sporters die het zijn van hoe is het mogelijk? Dat is heiligschennis. Ja. Nou, weet ik net. Ja, dat is... Ja, weet je, dan krijg ik de koer van wat is het tegenwoordig? Ja. Ja, weet ik net. Is het het is meer het idee, denk ik, hoe gek het klinkt. Ja. Het is een symbool. Ja. Voor wat er gebeurd is. Ja. Maar zou je dat heel slim vinden als dat symbool kwijtwezen zou? Als er nou bij de inbrut van waar? Nee, want het symbool hakt, dat bleef er altijd. De herinnering wel. Ja, nou, het symbool ik wel. Maar het symbool, ja. Maar dat werd bij de inbrutsen. Ja. En ze mee voort, de horen moa's. Nou, dat is jammer.
Ja, dan maak ik weer... Kun je weer opnieuw beginnen? Ja, ik heb nou ja. Ik zeg ook wel eens iets aan van nou ja, als ik maak nou een bronzen eigenlijk. Ja. Ja. Maar ja, als ik nog weer begin, dan ben ik weggehouden. Dus dat eigen wezen. Ja, maar zo is het toch. Dus uiteindelijk, ja, wist, wat houdt het in? Ja. Daarom vind ik ben er wel heel trots op. En het is echt, het zit ergens voor. Ja, mag ik nog wat? Ja, wist, sorry. Het zit ergens voor. En uiteindelijk is het... En ik vind het ook wel heel mooi om zien te letten. Ik zeg van, dat is thuiskomsten en dat is de... Maar het is net zo dat ik nog steeds van, nou, dat ik de meid de keper in. Zo. Ik weet dat Bas van der Goor had het in de kamer hingen achter een liedje. Ja. En Ron Zwerver die had het in zijn vlierlijn, in zijn pakketvlier. Ja. Ja, in glas, in een soort vitrine-achtig iets. Nou, zo ben ik net. Nee. Zo. Nee. Maar goed, dat als het in zijn eigen natuurlijk. Ja. Ja. Nee, ik nog wat foto's. Ja, dit is ook wel... Dat is als ik gek mijn honden weg. Maar per week alleen is deze verstaan. Ja. Ik heb altijd, maar dit is wel mooi, ik vond het wel een grappige foto. Hoe oud is je ben? Nou, 12. Maar je vorige keer een hond, die is 9 geworden. Ja. In Ritsbeek. Maar hij zat er... Ja, je bent er nog wat jonger, hè? Je bent er nog wat jonger. Ja. Ik heb altijd wel wat met die beestjes van. Ja, ja, dat vind ik altijd wel leuk. Ja. Maar ook nog werk in mezelf, dat weet ik niet. Maar was eerst even van deze oor in die hollen. Ja, zo, maar dat ik net vervangen. Dat mag ik net... Nee. Nee, maar een mooi beest. Ja. Ja, ik hier wat foto's mijn naam. Maar als je in een actieve carrière hier echt al een hond? Deze net een hond. Nee, dat wie na de tijd. Ja, precies. Ja. Dat wie na de tijd. Dus dat wie... nou, eigenlijk daarna. Ja. Ja. Op een pleertje. Ja. En een hondje erbij. Ja. En uiteindelijk... nee, maar die ben er altijd, die honden. Ja. Ja? Ja. En dat is altijd wel mooi. Dus dat doe je altijd... ja. En dus dan ik. En nog eens nog hier op de pleertje. Daar steek net maar eens een beetje onder lintje. Nee, maar dat dikker jou denk ik. Ja? Altijd met zijn fietsen en zo. Ja. Ja. En dat ik eigenlijk zo van, dat heb ik verzorgd om te leren net op team. Te schieten en zo. Dan zo. Dus, Ja. Ja. Maar dat ben van die dingen die ja, zo van, nou, dat maakt geen leegte opvullen, zo. Om nou weer een hond te nemen. Maar het is altijd wel grappig, want Ben hij altijd hond. Ja. No, en de hoen hek uiteindelijk. Ja. En je weet er van tevoren, nou, dat zie je hier, dan houdt het op. Dat is gebeurd. Ja. Ja. En dat is met Ben net zo. Nee, het goed is net. Nee, goed is ja. Ja, nee. Dus, nee. Ja. Nee. En ondanks dat schrik je ervan dat hij dik is? Nou, nee. Of... Nee, helemaal niet. Nee, maar dat uiteindelijk wie het zag van... ik dacht van, nou hebben we het, en die Jelien dacht ik al, dat wordt nog een beestje. Ik denk van, nou, als er ooit eens een keer wat gebeurt, dan geen Polonaise meer aan het beestje. Ja. Dus dat ik al van hem. En hij kreeg een maagtorsie, zeg maar, de maag die draait. Nou, en dat is, nou ja, dat kan gebeuren natuurlijk. En het kwam eerst weer goed en toen later weer het weer mis. Ja. Nou ja, dan kan het wel opgelost worden, maar dat is dan
behoorlijk ingreep. Ja, toen dacht ik, ik heb mezelf op voornaam en niet alleen al. Ja. Als er ooit is wat me komt. Ja. Dus nou ja, dat ben ik van die keuzes, hè. Ja. Ja. Dus ik ging me op voornaam, ik denk van nou, daar begin ik net aan. Ja. Dus, Maar dus, goed, hij had Tolweer zei het? Dit is wie Tolweer, die daarvoor wie niet aan. Tolweer maar die mij leeft, dat is hartstikke hard als in dochters. Ja, dus ja. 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 Ja, dat is een flinke Ja, hart want van je leven. de eerste, die wie er nog, ja, die wie er nog zo'n beetje. Toen mijn eerste dochter geboren werden. Dus, ja. Ja. Dus, maar goed, het is altijd wel grappig hoe je, ja, de een die had er boven mij, maar dat was net, hè. Ik had er net voor mooi. Nee? Nee. Nee. Nou, ik vind honden eigenlijk best mooie beesten. Ja. Maar hij neemt mij te volle. Ik kan me heel goed voorstellen, ook alleen nog wijze zo of zo. Weet je Ja. wel, dat je, als je ik snap heel goed het vriendschappelijke. Kijk, die van Staatsbosbeheer. Ja. Nou, Ja? als je zo'n soort baan hebt en Ja. maar zo'n hoen, ja, dat kan ik me heel goed voorstellen. Dat dan een goede vriend van je wordt, kan ik me heel Ja. goed voorstellen. Ja. Maar wij als gezin met 3 kinderen in een huis en dan dat getrut mij een hoen, dat stiert mij altijd wat zin. Dat die hoen. Maar het verschilt ook helemaal per type hoen en hoe je daarmee omgaat. Maar ik zie toch als je hier op Ameland van de week heen dan hoort, dan rieden wij hier door die fietspaden hierheen en hoeveel van die mensen als er wel maar zijn kwarken achter op een fiets, maar zijn hoentje erin. En daar had ik wel een soort van allergie nee, voor. dat snap ik. Ja. Nee, dat had ik net. Aan de andere kant kan ik me heel goed voorstellen als dat door de weilanden rest en er staat een beest bij die dat wel een mooi gevoel in je houdt. Dat is iets moois met zo'n beest. Ja, nee, maar weet je, dat is te doorriepen en dan is die er direct. Dus dat is echt wel, hè? Ja. Dus dat ben ik altijd wel dingen. Die mis je dan als eerste natuurlijk. Ja. Maar hij weer, altijd vrolijk. Ja, dat Ja, is hè? altijd, dat is altijd. Maar inderdaad, ze had Els niet in zijn eigen. Ja, ik ben geen katten. Nee. Ik hou niet van katten. Nee. Hij ik net zo vol mee. Nee. Hij een katten? Ja. Shit, daar hebben we het al. Ja. Nee, maar mijn kat had je langs volle bieding net als mijn hond. Nee, misschien totaal niet. net. Nee. Dus was dat een zeg maar, vriendschappelijke relatie, zeg maar, haast met zijn hond. Dat hadden wij totaal net met mijn kat. Het is wel mooi, leuk, lief beest, maar verder. En mijn kat je door de deur riepen en die gaat voort. En dan even een dag komt een keer weer om. En dat is onvergelijkbaar met mijn hond. Ja. Het is veel makkelijker. Mijn kat. Maar de boon die mijn kat heeft is dus ook minder als mijn hond, denk ik. Ja. Ja, dat, maar ja, goed, dat is. Vroeger ging het thuis ik een hond. Ja. Het is misschien ook hoe je braaf binnen, ik weet het ook niet. Maar ja, goed. En wat voor volleybalboek had je? Ja, dat is. Ja, ik denk dat neem ik hem. Dit is dat boek van. Ja. Ik weet niet of dat kist. Dat vond ik wel heel leuk. En dit is van. Dat is een almanak. Ja. Van Johantje en Johan. Maar die hebben alle jaren ze in Italië zo'n uitgave. Ja. En daar hebben ze dus, daar zit alles in. Alle verenigingen, alle spelers. Ja, alles. Best is zo? Weet ik niet. Dit is van. Even zien. Get dit op. Dit is A1. Dit is. Oké, van nadenken. Dit is A1 masculine. Maar het zou wel iets, hè? Was zo, ja, dat is van hoe die sport beleefd wordt. Ja. Dat ze maar zo'n soort almanak komen. Dat alle jaren, hè? In Nederland net voorstellen. Alle jaren, ja. Ja. Nog steeds? Of is het net? Ja, volgens mij, ja. Dit is het.
Dit wie het eerste. Wist je nummer Alve daar? Ja, noem maar al weer. Ja. Ja. Is dat de langste van het team, hè? Of net? Ja. Ja. Nou, dat denk ik ook wel vaker. Ja. Ja, Bas wie ik 2 meter jongen. Ja? Ja, Bas is Bas van der Goor. Ja. Ja. Daar had ik een soort contact mee? Ja. Ja. Die had ik kankerhonger, toch? Ja. Of had het nog? Nou, hij is nog weer vrij. Wat hier hij? Lymfeklierkanker, ja. Ja. En dus dat wie even schrikken. Ja, bliksem. Dus die leest een heel stuk van hem in de krant. En dat er ik eigenlijk is hij altijd aan de beurt. Want hij had hij had toch suikerziekte of? hij had rek en hij had geelzucht en hij had hoorn en hij had altijd wat. Hij had altijd gekke dingen. Dus ja, er is die alle van de gekste dingen op zijn paardje kregen dan wie hij het wil. Ja. Ja. Ja, nu weer dat, hè. Maar hij stiert er ook altijd positief in. Ja. Dus dat wie ik wel heel mooi. En maar dat wie volgens mij verleden week of 2 weken verliezen of zo, dan stiert er een stukje in de Volkskrant van hem. Dat vond ik wel een mooi stuk. Ik had net jongen. Nee? Oké. Maar nou, dat is wel mooi. Ja, hij had de hele street gewoon natuurlijk. No? Maar ja. Maar wat ik zei, hij was altijd positief. Een lange street of? Nou, en hier Ja. ongeveer, Ja. mijn ander. Dus ja. En nou helemaal skin? Ja. Ja. Ja, was ze 4, als we dat zezen kennen. Ja. Hoe is dat bij jou? Is dat ik iets was dan, wat op een gegeven moment best wel skin verklaren? Ja. En had dan een soort van verhoogd risico voor altijd? Of is er nou helemaal niks meer? Nee, ja, dat weet net dat ik weet. Ja. Ja, ik ben 3 keer skin verklaren, hè. Ja. Dus, Ik kan me voorstellen hier. dat het vertrouwen dan in dat skin verklaren op een gegeven moment ook wat anders. Daarom, dus ja. Dus nee, wat dat betreft is dat ik zo van, het komt zoals het komt. En dat is misschien wat, dat is, ik is beter morgen, van jouw leven is morgen. Ja. Zo. Ja. Nee, maar daar ben ik verder wel. Maar werd het nog gecontroleerd geregeld? Nee, ik Helemaal niet. Nee. Wanneer best wat lijst? Gecontroleerd, wist je nog? Nou, 4 wielen of zo, weet ik Ja. het. Ja. Dus nee, daar heb ik verder geen. Maar ik had daar heb ik het volste vertrouwen in. Ja? Ja, en als het. Wist, ik ben een beetje. Ja, stel dat er weer wat is. Ja, dan gaan we naar het ziekenhuis staan en dan maak je het even beter. Ja, zo makkelijk is Oh, het. net. Zo makkelijk is het. Nou, wel, Ja. maar dat is cricket met de tandarts. Ik bedoel, als je eerst naar de tandarts, net om er minder van te worden. Nee. Toch? Nee. Het kan nee, er ook maar- komen. nee, Shit, dat is cricket bij tuurlijk. dit boek. Nee, maar je hebt ratio en gevoel. Je kent dat natuurlijk al je prima verklaring, maar ik word hier helemaal niks ompraten, maar ik zou me voorstellen kennen dat ergens wel iets van iets in die sloept van bliksem. Ik had een keer ervaren, het kan dus wegkomen, dat er een soort van onzekerheid of zo in komt. Ja, nou, dat is er wel een beetje west. Mhm. Maar het had me nooit in de macht gewoon of zo. Nee, hè? Nee. Heb ik net tiens? Nee. Volgens mij, het is wel het besef even zo van, oh, zak je het er niet een keer? En, maar al heel gauw zo van, nou, wat kunnen we er dan aan? Ja.
En dan moest die oei aan. En ik zie het te vallen wonen op een goed plak, vind ik het idee. In Leeuwarden, in zijn speciale afdeling, hoofd-hals, oncologische afdeling. Ja. En ren daar maar eens deel en dan is het kan 1 keer beter. Ja. En 100 keer minder. Ja. Ja. Dus zo simpel is het ook. Ja? Ja. Kan 1 keer beter en 100 keer minder. Ja. En hoeveel vertrouwen heeft u op dat moment van die 1 keer beter, dat gaat wel lukken? Ik bedoel, praat je zelfvertrouwen on? Of? Nee, dan weet ik het. Het kan 1 keer beter. Zeg van, nou ja, dit heb ik. Ja. En ik is heel zielig van. Maar ik denk dat de andere mensen er meer les van hebben dan mij. Dat weet ik hartstikke zeker. Ja? Ja. Ik ben ook nooit echt ziek geweest. Nee. Daarom hadden ze me wel even te pakken hoor, natuurlijk. En maar het is net zo dat ik echt ziek was. Nee, het had me net in de macht gewoon. Nee. En ja. Maar omdat je er een oei aan kiest van nou, het komt zoals het komt en ik hoop dat het goed komt en als het net goed komt dan kijk ik het dan niet zo'n verhoring. Of omdat je echt altijd dacht had van dit komt wel goed. Nou, ik heb altijd wel gedacht dat ik jou mijn joer aan die man. Ja. En die ben met mij bezig en die als het zo is dan is dat zo. En op een gegeven moment, na 2 keer zeiden ze van, of na 1 keer zeiden ze van, dan was ik een second opinion hè. Nee, dat het de 2e keer weggeconstateerd is. Ja. Nou nee, ik zei dat hoeft op mij niet. Ik zei ik vertrouw je hem wel. Dus dat is waar baseer je dat op? Nou, op het feit van dat zij dat alleen nog net beslissen, maar dat ze contact hielden met het Antonio van Leeuwen ziekenhuis en het UMCG, dat is het hele circus. Dat wie er wel bij belutsen. Dus ja, wat kun je dan nog verder? Dus nee, daar ga ik me heel duidelijk aan omgaan. Ja. En wat ik zei, als je naar de tandarts ging, dan. Ja, maar... En dat is, klinkt, ja, weet ik het. Nee, maar nogmaals de vraag. Jou zit er een oor in het volste vertrouwen dat het goed komt? Of jou zit er een oor omdat het toch net de kist als die oor en we zien wel wat er gebeurt? Ja, dat is het laatste. Ja. Ja. Maar de kans dat het misgaat en daar kun je het dan niks aan doen. Of de kans dat het of bestaat de kans dat het misgaat net eens in die rollen? Oh jawel, ja, die bestaat wel. Ja. Nee, dat is meer realisme. Ja. Zo van dat ken ik goed, het ken ik liever goed misgaan. Ja. Maar dat had heel kwart worden. Ja, net lang. Nee. En dat had ik net onder de wankeling gebracht. En een keer, want het is in 1 keer, in 1 jaar is het 3 keer waarom gaan. En alle keer wie ik weer verhuisd. Dus het zo wie ik weer. Ja. Ja. Het wie net zo van, gosje mij, nou ja, even, zo van maar het, wie wil verhuisd. Ja. Net blij verhuisd, maar wel verhuisd. Ja. Ja. Maar lekker goed koers je weer redelijk blijmoedig oer aan het vervolg en ik jou meer maar weer oer. En A is B en dan komt C en zo. Ja, dan gaan we dat weer. Ja. Dus dat wie wel. Is dat? Ik wil het graag leeuwen, nee, maar ik wil het echt graag leeuwen, maar ik probeer het me voor te stellen. En ik vind het moeilijk voor te stellen dat het net momenten dan haast als ik van dit komt 2 keer waarom komt. Ja.
Dan kun je het beredeneren, maar... Ja. Ja, ik ken het net maar een meisje. Nee, dat is misschien wat... Is het kortzichtig? Nee, het is mooi als dat zo opvangen kist, zo'n klap van jezelf. Ja. Dat is net kortzichtig, dat had iets moois. Ik probeer alleen nog uit te vinden van, is dat een houvast, wat ziekest? Of is dat... Oerjan. Oerjan. Ja. En dan jou ook niet hoor, ja. Ik denk dat dat het is, ja. Of ik weet het wel zeker. En niet zeker is in Hastingeli kringen, want nu draai ik keer. Ja, dat misschien ook. Dus daarom zeg ik, die film is nog weer makkelijk weer om te draaien. Dus ja. Ja, wat dat betreft is het nu uiteindelijk een kwestie van ja, nou goed om je heen te zien en ik waarderen zo van nou wat ik niet zei, hè, ik kan één keer beter. Zo van ik hiet net haar krijgen, hè. Maar het kan ook 100 keer minder als je zeggen om je heen wat er al hier ook gebeuren kan. Zo. Dus het is een beetje, ja. En ik zeg jou dat ik heel tevreden ben met wat ik nog heb. En als ik orenmeesjes zeg, dan denk ik, dat is ik net best. Ja. En daarom zeg ik van een oor had er meer les van, wat ik had, dan ik zelfs. Ja. En ik moet er net om denken dat ik iets had wat een oor had. Zo. Nee. Ja, nu weer dat. Ja. Of nu weer, maar dat... Ja. Ja. En als dan juist dat Bas van de Goorkanker had dan ik de neiging om een soort van verantwoordelijkheidsgevoel van ik heb een ervaring, ik kan hem misschien helpen, want... Ik ben er een paar keer geweest. Ja? Ja, ik ben er een paar keer heen. Ja, en wat ken je aan de wand? Weet ik niet, wat was Niks. Nee. Gewoon erheen, een bakje koffie. En even praten en even... ja. Ik ben ook in bed weten dat ik het weet wat... hij moet het zelfs doen. En dat hij er ook wel in de gaten natuurlijk. En dat had er ik die in. En... nee, wat dat betreft... ja, dat is uiteindelijk is dat altijd wel... daar heb ik... ik heb wel zoiets van, ik moet erheen. Dat had ik dan wel. Ja. En dan ben ik gewoon die dat net doen. Ja. Maar ja, ik vind... ja, dat komt... dat komt ook in één keer op je paard. Zo van nou, hoe ga ik daar dan mee om? Hè? Maar ik vind dat hij dat heel mooi dier had trouwens. Hè? Maar ja. In wat voor zin? Nou, dat hij wel... ik mij zien gezin en Bas is wat dat betreft heel erg... die zit heel erg in die materie en dan... Die verdiept zich helemaal in het medische gebeuren en dat hier ik helemaal net. Ik joeg me eigenlijk helemaal over. Zo van nou, zo zie ik het maar uit. Dat is misschien nog wat. En Bas die er helemaal mee bezig. Zo van nou, hoe komt het? En die wist ik precies hoe er het eigenlijk moest ondergaan. En wat hem te wachten stier. Dus daar heb ik wel bewondering voor. Ja, zie je hier het moest. Echt weer? Ja, achter de computerdeel. Hier links, hier de discount. Ja.
Onder de koelkast? Ja. Hij zit er in de koelkast. Nou, hij zit er nou achter. Nou, had er eens toch wel van. Ja. Ja. Oh, mooi. Ik weet net wat voor moesk is. Heb je ook moesk of zo? Ik weet net. Wat voor soorten haal je? Haal je duimmoezen of zo? Koelkastmoezen. Ja. Nou ja, hij zit er wel een keer bij komen. Ja. Ja. Nou ja, maar dan komen we weer redelijk dicht uit uiteindelijk bij deze vrienden. Ja, maar dat is toch mooi? Ja. Mooie kerels. Ja. Dat ze zeggen dat... En het gaat er ook om dat ze natuurlijk wel invloed hebben. Ja, van, hè, dat is echt heel belangrijk. Ja. Ik bedoel, Trump die had ik invloed, maar... dat is echt belangrijk. En zo op een andere manier. Ja. Ik en dan zoek deze heer Jouwer. Ja. No? Ja. Ja. Wat had ze die leerd? Of had ze die niks leerd? En maar dat zei ik, van, ik ben voor mij ziens. Zo van, en wat ze leert hebben, nou, dat is eigenlijk heel simpel, dat zit hier ook achterop. Dat het gewoon eigenlijk een kwestie is van... hoe kunnen we vreugdevol leven ondanks het verdriet en de tegenslagen die in het leven horen? Die bij het leven horen, sorry. Ja, want de verdriet en tegenslag, dat krijgen we alle jaren. Ja. En ook geluk en voorspoed. En ja, hoe ga je ermee om? Ja. Dus in die zin... Maar had zij een soort van truc hoe je ermee om kan kennen? Of, Ja, of een geheim waarvan ze denkt van ja, verdomd, dat is ik mijn geheim? Of... Ja, maar dat kan ik nou net zo vertellen. Zo van hoe zij dat... wat hun trucje of hun manier is. Maar zij kunnen alles wel mooi onder woorden brengen. Mooier is mij. Dus in die zin is het wel zo van... als dat dan leest, dan denk ik, oh ja, zo zoek ik het ook graag, zei ze alle kennen. Ja. Ja. En dat... Ondanks dat het uit een religieuze of spirituele hoeken komt? Of dat het net einde? Daar had ik niks mee, nee. Nee. Maar zij wel? Ja, mooi toch? Ja. Maar dat denk net van, oh ja, maar dat komt omdat zij uit de religieuze hoeken komen en... Nee. Of speelt dat geen rol in het boek? Nou, Ik ken het boek net. Nee, dat speelt bij mij geen rol. En bij hun... Zij zitten anderen wel eens even in hier, zo van daarom. Maar net... ze komen eigenlijk allebei op hetzelfde te landen. Ja. Dat het eigenlijk een kwestie is van ja, hoe sta je in het leven? Ja. En dan kom ik weer op hetzelfde als met het boek omdenken. Dat je dus uiteindelijk, als je daar verdiept in, dan is dat alleen nog maar mooi. Ja. Om daar wat en dat... en zij kan dat mooi beschreeuwen, zeg maar. Ja. Ja, ik ken dat net zo mooi, dus dat zei ik net ook al. Maar daarom vind ik het wel leuk om te lezen als een soort bevestiging misschien zo van... Ja. En ja. Nee, dat had niks met religie te maken of zo. Nee. Want ik denk dat het hier iedereen op komt. Ja. Verdriet en tegenslag. Hè? Ja. Alleen nog de ene die bloot erin. En, die zie ik het zien heel erg zo is. Ja.
Ik zit hier niet te denken, als je dingen hoe die komen leest. Nou, wat vertelde toen in ziekte en was Erik schetst van, nou ja, de dingen gebeuren gewoon. Het gaat erom hoe ze ermee omgeeft, maar de dingen op hemzelf die gebeuren, die ook komen die. Ja. Bist dan voor jezelf, dat is misschien een rare vraag zo maar in je, maar bist dan voor jezelf nog ergens heel nieuwsgierig nou? Zoals van, ik wil de komende jaren zoek heel graag dit of dat nog beleven willen of mooi willen of ontdekken willen. Of zoals je van, ik ga eigenlijk als afgelopen beleefd, ik ga zo'n mooi leven, ik ga wel een mooi leven en ik zie wel wat er gebeurt. Nee, ik zou het wel mooi vinden om te zien wat er al hier met mijn baan gebeurt of zo. Ja. Ja, daar ben ik wel nieuwsgierig van. Ja. Nee, ik zeg van nou, de oudste is nog 20, nou, de jongste is 10. En dus ja, daar zit al een heel stuk tussen. Ja. Maar ja, dat zeggen ze werkelijk, een poep en een skate en ze weer voort. Die jongste is ik zo erdoor aan. Ja, dus daarom. Hè, maar dat is wel leuk vinden om dat een beetje, als ik ken, dat zou ik wel mooi vinden om te zien dat het een beetje al leer overkomt. Ja. En ja, de ene volleybal, dat worden, nee, ik ben 2 die volleybal, nou wat serieus. Nou, dat is echt leuk. En de ene is, die zit in Rotterdam, de ene die zit in Zwolle. En weet je, het kan alle kanten nu nog. Ja. En wat dat betreft ben ik daar wel heel nieuwsgierig naar. Ja. Ja. Maar om nou te zeggen, ik maak nog een doel hebben, nou, wat ik zeg, een bronzen medaille of zo, dat hoeft net. Of een boek schrijven, hoe kijk net. Of een wereldreis, ja, dat zou ik leuk vinden, maar dat is net een doel dat maakt of zo. Maar nou, nee. Dat zoek ik net willen. Zie ik het wel eens om zo'n doel nee. of hast het behoefte net in zo'n doel of zo'n ontdekking? Nee, ik zie dat wat. Soms dan. Dat soort dingen, dat zie ik net zo vier voor. Nee. Nee. Ik weet nog van mijn schoonheid. Die zei van als ik 44 ben, dan wil ik eigenlijk een huis hebben waar ik om herinneren kan. En als ik 54 ben, dan wil ik eigenlijk een beetje alles van wandelen. En nou, zaten er nog meer van die, dat had ik wat minder, ja. Ja. Want na je week me goed is, als je het me goed is. Nou, je hoort en mooi, hè? Ja. Ja, dat is, en daarom denk ik wel naar je weken. En ik had ook wel zin op vakantie een paar weken. En ik zeg er wel wat. Maar het is wel, eigenlijk vind ik maar is dat dit had je in de hand, wat je nou doet. Ja, en is dat het ultieme leven, zeg maar, van haast zo vrijheid? Ja, de hoest en met een werkje, de haast weer hele mooie, geweldige doelen haast al bereikt in je leven. Veelt dat dan nou als een grote C van vrijheid voor die en ik zie wel wat er gebeurt en dat het goed allemaal goed is? Dat is net zo dat het een vrijheid is. Ik heb wel verantwoordelijkheid, vind ik. Nou? En met name naar mijn vrouw en Bernard natuurlijk, want dat is eigenlijk het eerste. Maar dan hoeft net meer het boek te schrijven. Dan hoeft net meer dat huis al te betalen. Dan hoeft net meer, nou ja, wat kun je wel een keer voor doelen bedenken? Nou ja, morgen met het eten weer kleren wezen. En ze met een beetje zoen wezen. En ze met, dus dat is juist wat dichterbij. Ja. En ik denk dat daar zie ik het meer in. Ja. En, maar ik heb ook wel verantwoordelijkheid. Het is net zo dat het haal ik idee, de hele idee. Nee.
En ik vind het heel belangrijk, Likos, nou, liet ze dingen even naar Basta, hè, al maar even, hè, wat het niet zo hieden, of even dat soort dingen. En dan denk ik, ja, dat vind ik wel heel belangrijk. Dat ken ik net wel. Ken ik. Ja. Dat is ook weer een keuze, hè. Ja. Maar dat wat dichterbij was het nou haast, dat past in die zin precies bij hoe ik in die actieve carrière, volleybalcarrière bezig was. Dat ik net alleen nog die focus op 96 hiest en op die plak hiest. Maar dat ik toen al zo is van, nou ja, het volgende toernooi of de volgende wedstrijd, volle verder, geeft me een boog net. Nee. Ja, die stip aan de horizon, die is voor sommige mensen heel, die stip, die is heel belangrijk. Ja. Maar dat, ja, ik vind, ja, de waarde naar daar is wel belangrijker, vind ik. Ja. Ja. Ja, dat is altijd al zo geweest. Nou, dan klopt dat. Ja, volgens mij wel. Ja. Ja. Nou, dan best in elk geval. Dan had je zelf net daarin forceerd of diezelfde kwadien omdat dingen oors die had of dorst, was het eigenlijk wel eens hoest. Dus in die zin best heel dichtbij was zelf ik wijzer wordt. Ja. Ja. Nou, dan best een gelukkig mens. Dat ben ik ook. Ja. Absoluut. Gefeliciteerd. Dank u. Ja, zeker. Nee, maar dat is serieus. Dat is mooi dat je zat dicht bij je eigen gevoel blijven kennen. En net hoeven te forceren. Nee. Nee, het is een hele luxe. Ja. Het is, weet je wat het is? Dat vind ik een mooie wijsheid. Het geld zit in het stien. Maar de rijkdom is binnen de vrienden. En alles en de familie om je heen. En als je dat zou zeggen, dan is dat eigenlijk meer dan genoeg. Ja. Nou? Ja, dat is heel simpel. Ja, rijkdom is stien en dat is goed. Ja. Maar rijkdom is alles eromheen, de familie en vrienden. En, ja, dat is heel waardevol. Ja. Ja, maak het 2 keer zijn. Dat is het wel duidelijk, hè? Nee, maar ja. Ja. Had je wel honger? Nee, nou net. Nee? Nee, mijn biologische klok die is nou net. Hij is toch honger? Ja, dan wist het in een ritme, hè? Niks in een ritme nou, ja. Ik heb wel even een banaantje, dat dacht ik. Ja. Dan neem ik een appel. Ja, sure. Wat voor kleur was dat? De groene. Ja? Ja. Oh, mijn dochter ook altijd. Die jongste dochter die is gek op groen. Beetje zoerig. Ja. Ja. Wat zit je wel lekker even, hè? Ja hoor. Ja. Dus je voort naar goede kachel in de leven. Ach man. Wat heeft je al je voor lezerij? Leest je dat of had je het gewoon voor de sier? Beide. Oh. Die bovenste dikke, dat is een boek van Rinus Ritskes. De Zenmeester die je morgen komt. Dus die ga ik lezen. Ter voorbereiding. Oké. En het boek daaronder, dat gaat ik over verlichting en boeddhisme. Dus misschien dat ik het er morgen even moet hakken, ik weet het zeker. En die 3 boekjes daar links, dat is gewoon meer decoratie. Dat ik dacht, ik neem even wat lichte boekjes mee. En die sigaren? Als er zin in had, maak je een van mij af. Oh. Nou, Dus dat is ook wel eens. wat is dat? Ik wil ook wel eens een sigaar. Ja? Ja. Als wij eens even mijn vrienden binnen of zo. Ja. Ik kijk wel eens. Ja, hè? In momenten van
echt ontspanning en echt lekker even moeten zitten in het zin. Ja, zo. Of mijn vrienden of alleen, dan vind ik dat wel eens lekker. Ja. Net meer dan 1 keer in de maand misschien. Dus dat wasken, dat gaat net zo hut leeg bij mij. Nee. Ja. Maar, dus stel nou dat het aanstaan om 4 uur al heerlijk, maar het is te koud. Maar weet je wat, het nou echt een heerlijke morgen, daar vind ik het mooi naar. Ik denk of we nou eens een keer een joen om 10 uur hier nog in een warmte zitten, of morgens om 4 uur in een warmte. Nou, waar weet ik dan eens een keer de sigaar opsteken bij hier. Maar het is... Ik eigenlijk een beetje prekken, hè? Ja. Met de waarsvoorspelling. Ja. En ik weet net, Piet hier weer bij het poort natuurlijk. Of net, dat het zo nachts warmer wordt. Ik geloof dat het... Oh, dat nog een toontje werd of zo. Ja, morgen wordt het ook weer wat warmer en dan morgennacht wordt het ook een behoorlijk warme nacht. Oké. Ja. Dan kom ik dan weer. Best. Maar dan... Roken we even niet. Dan zit die zenmeester hier ik, dus dan mag mooi hem mediteren. Oké. Ja. Mat ik dat? Ik denk het wel. Ik mat niks. Wollen. Ja, maar dat is ook een belangrijke. Ja. Ja. Dat is echt wel een mooie wijsheid. Van, als je dus... Twagelikse ploegen, hè, die kennen aan de spelen. Ja. Nou, van waar zit dan het verschil? Ja. En wie Seling die zei altijd van wie het meeste wil winnen, die wint. Nou ja, en, als je moet winnen, dat is wat anders dan. Nee, ik zou correct zeggen, ik ben net maar eens, want als je te bot wollen, dan kan het ik misgaan. Maar dan, maar dan gaat het richting moeten, dus dan klopt dat wel steeds, ja. Ik zal even het moes geven. En voor die? Even voor je. Ik zeg hem net. Denk je voor jezelf nog vaak over om die volleybaltijd? Of is het nou alleen nog omdat wij die jongens zitten praten, uitgebreid dat het alle keer... En dat ga je natuurlijk wel eens vaker en met vrienden. Zeg maar. Ja. Is het een dagelijks ding nog Nee. niet? Nee, maar wel de mensen. Nou, ik krijg lekker als Italië of zo, of Bas, of Peter, ja, ik dat dan wel Sjug, of weet ik het wat. Nou, Olof, die Sjug ik nog wel regelmatig even. Nou, in Snits natuurlijk. Ja. Dat ik denk van ja, dat ben wel mensen die dan altijd op hechtepunten erbij was binnen. Zo. Ja. En wat dat dan is, ja. Ik denk dat het echt iets. Zo ben ik echt terug die sport ben ik. Zou ik een beetje zo worden zoals ik ben. Ja. Denk ik wel eens. Ja. Nou, ik bedoel net dat dat alleen nog zo is. Het lichaam heb ik van die zijde mem gekregen. En zo van nou, dat is aardig sterk en er kan heel wat mee gebeuren. Maar ik bedoel, dan moest ik wel een beetje wat krachttraining hier en daar even wat doen. Om daar te komen natuurlijk. Maar het is, zo van nou, onderwijs. Leer van een hele soort mensen altijd. En ik de verkeerde dingen en ik de goede dingen natuurlijk. Ja. Dus in die zin is die sportbraad altijd wel, vind ik voor mij een hele mooie braad geweest. Ja. Ja. Mooi school of life. Ja, vind ik wel eigenlijk. Ja. En ik, ja. Maar ja, alles eromheen, hè. Het is echt mooi. Ja, hoe mag ik het zeggen? Het is, zie zo, als het
wat wij nou doen, of dat soort dingen, hoe ga je daarmee om? Nou, aan de ene kant dacht ik van, ik voelde ik wel wat spannend, maar in elk geval zo van, nou, ik krijg het voor een wedstrijd. Nou, hoe mag ik dit omvlenen? Weet je wel? Dan kan ik goed nadenken. En dan denk ik heel later van, ik weet net wat ik verwacht kan, dus dan kan ik me er wel bedrukken maatje. Ja. En dat is mijn wedstrijd extra. Ja. Dus dus het is mij, hoe ik dingen omvleen, dat is, daar heb ik wel wat van leerd met volleybal. En dat is mij dit soort dingen dus ook weer zo. Het komt altijd wel weer te pas. Kijk, als ik een lezing voor een ziel van mensen of zo, dan denk ik eerst nog even slikken. Maar dan, ik ben er nooit, ik ging er wel in. Ik ben er net bang voor of zo. Nee. En dan denk ik, dat is echt wel, dat had ik wel met een maatje in mij. Misschien hoe ik ben, maar echt wel de ervaring die ik heb. Dat is zo opleveren. Juist, hij die hier altijd zei, maar in het begin dan met name. Was even heel snel tussen haakjes, dat is een mooie skill Simona. Ja, verdomd. Ja. Want wonderlijk, zou die daar nou opkomen of ondergaan? Want daar komt de zin haast niet op. Dan komen ze hut achter elkaar om. Nou ja. Ja. Maar een mooi skillsie. Ja. Ja. Maar ik onderbrug die, sorry, daar hoeft je zo niet hard te zijn. Maar die wie ik altijd zei, maar ik heb ook een soort ervaring. Hè. Ik had het, de oorlog meemaken, nou dat wist wel, hè, de clichés en dat is ook zo. Ja. Hè, want dat is ook zo, dat is een ervaring die kan ik nooit krijgen. Nee. Maar dan zei ik altijd van maar hè, ik moest voor 4000 man moest ik goed serveren. Nou, en die ervaring die had toch net. Zo. Ja, dat is dan ik weer zo, ja. En dan kom je uiteindelijk wel bij een ander. Ja. Wij hielden altijd wel wat mijnwander. Wij sparren altijd wel wat en we hebben wel soort respect voor een ander. Ja. En uiteindelijk kom je er wel weer. Ja. Ja. Dus ja, dat is uiteindelijk is dat, de ervaringen die neem je mij alles mee. Ja. Kun je een voorstelling maken van altijd die iets kosten had? Dat is iets verlenen haast, hè, toch? Je weet er natuurlijk nooit wat, maar je had een heel soort wond, maar die ervaring, heel soort leert, heel soort toch een ervaren en een wiezer man worden. Maar als dit hoort in hiest, wie is het op een andere manier? Ja. Kun je ergens iets voorstelling maken van, goh, maar misschien had ik trots deze carrière ik ergens iets misron of iets verlend? Nee, ik heb wel misron, nou, nooit niks verlend, maar ik heb wel dat ik dacht van nou, ik heb een heleboel dingen gekregen. Op het moment dat het er wie van het jeugdteam voor de eerste keer in een vliegtuig naar Spanje daar, dat ik denk, goh, nou, dat heb ik nog nooit beleefd. No? Maar als ik de jongens van mij had ik dan zeg ik van nou, ik heb je een auto voor 400 euro en maar een paar jongens een tent achterin als je maar voor 4 uur komt. Ja. Nou, dat zoek ik vroeger wel eens. Dat dacht ik van ja, dat zoek ik wel wat vinden. Ja. Maar daar hielden we de tijd net voor, of nee, dat wie er net. Zo. Nee. Dan wie ik altijd voort. Ja. En dat heb ik dat mist? Nou nee, want maar ik denk wel eens van dat ik tegen die jongens zei van nou, dat is nog mooi dwan. Ja. Nou? Ja. En dat doen ze net. Nee. Maar dat maakt zichzelf weer, dat zei ze net. Maar ik bedoel, van nou, dat ik denk van nou. Maar om nou te zeggen van dat ik dat miste, nee, absoluut niet. Nee, want ik had er... Wat wist je worden? Geen idee. Nee? Wat luidt het dichtst? Dat is dus ook weer zoiets. Ja? Dat die jongen dan... die jongens van mij, die weten... Ja, die zit in Zwolle, de journalist...
dan ben je al een hele eind op. Ja, dat vind ik ook. Ja. Maar dat is verleden hier, we wisten het nog net. En dan, en die oudste, die is er ook steeds mee bezig. En dan op een gegeven moment dan vregen ze om mij van, hoe was het met jou dan? Ja, eigenlijk weet ik nog steeds niet wat ik worden wil. Nee. Zo, dat is, ja, dat... Nee, ik zou het echt niet weten. Nee. Ik had Sios dingen, maar om nou te zeggen van dat het is, ik weet dat het wijze. Ik zou me voorstellen, dat is toch een geschikte gymnastiekleraar op middelbare school wijze zoekt. Ja, hè? Ja. Oké. Want daar gaat het net zozeer om zeg maar, techniek bijbrengen, was als volleybaltrainer had, maar meer om spelvormen en in gezamenlijkheid dingen ontwikkelen en een soort groepsproces en die proberen bij elkaar te krijgen en te stimuleren. Nou, zo'n soort rol. Ja, zo. Nou, dat zou samen kennen. Dat zou Ja. samen kennen, ja. Maar buiten de sport, wat laat dichtbij die? Techniek of juist net, of administratie, of onderwijs, of zorg? Of... Nou, nee, dat van alles wat. Ja. Ik ben van niks van niks en een beetje van alles. Zo. Ja. Ja. Dus het is maar goed dat ik volleyballer word, hè. Maar, Als u net goed kan. Nee, ik weet het niet. Maar, nee. Maar wist net wat er dan van die worden weer. Nee. Nou, geen kunstenaar, of geen tekenaar. Ik ken het tekenen of zo, dat weet ik wel. Ja. Maar dat, ja, nee, dat weet ik wel, wat ik net ken. Nou, opzichten met Frieske Geer. Ja, op misschien een wel. Ja. Ik zou je wel op het eiland Wijn kennen. Nee. Ja, ik denk het wel. Ja, nou niet meer, maar het is zo van... Ja. En alle dagen vrij in de natuur. Ja, dat mooi een hoen en een treinauto. En, mooi leven. Klinkt als een mooi leven. Idyllisch leven, ja. Nou. Ja. Nee, ja. Had hij nou shot, dan denk je van je moest eens weten. Ja, precies. Wat al je min keer zien binnen van mijn werk. Maar. Ja, maar ja, dat heeft toch met alles zo. Dus, oordeel is wat. En wat ik altijd belangrijk vind is, wat belangrijk is in het werk, als je daar energie uit hebt. Als zoiets dorst, was het dorst om die heel te verdienen en om die, en de helft die geen energie uit of zo, dan is het een regel leven. Ja. Nou, dan moet je eigenlijk iets opzoeken wat je wel energie oplevert. Ja. Wat het dan ook is. Ja. Dat zou wel een uitdaging wezen kunnen. Ja. Als dat net haast. Maar ja, goed, zo is het maar. Ja. Ik zit nog wel even naar die mannen te zien, maar dat is die wolken die lopen er voorbij, toch? Ja, tegelijkertijd begin ik me een beetje zwaar aan de mooiste in oordien sinds opkomst. Wat dan? Nou ja, de eerste laag boven de horizon is wolk. Ja, maar dat is zo regelen. Ja. Hoe let, Ik weet alleen naar het hoe. Ik kan het zo volle lijntjes, maar die heren er ook in. Nee. Hoe laat is het? Gaan we daar zo'n los, hè? 4 uur. Nou, een uur kan maar die opkomen. En jij de dag? Ja? Ja, wel. Ik dat yesterday was shoot. Ja, 5:08. Ja, sorry. Ik ben een oor in de war. Nou is het maar kwart donker, hè? Maar Ja, Peer ook eens.
Maar dat is toch de kwartste nacht of krijgen we die morgen? Dus de kwartste nacht? Maybe 20? 21. Ja, het is nou 21. Ja, ja. Ja, dan is vannacht of morgennacht de allerkwartste. Ja. Ja. Ja, want pas om 1 uur of 12 is het echt zuster. Ja, en om 4 uur is het alweer wat aan het lucht zien. Mooi hoor. Ja, het begint alweer. Ja. Want als het lucht is, kun je wel even bij die kwelders gaan als je dat leuk vindt. Ja. Dus, ik had dat van een week even een eindje rond. Dat is echt heel mooi daar. Ja. Maar ik blijf dat het lucht is. Ja, zo. Nou, dat kan ik me voorstellen, ja. Had je eerst direct boeten zitten? Nee. Ja. Ja? Ja, want eerst waait het net. Dus dan hebben we op een gegeven moment kon die dwarren gewoon de hele nacht die riepen blijven. En toen hebben we daar dus koffie zitten. Oké. Op een gegeven moment was het wel fris, ja. Ja. En wie is er heel vochtig. Ja, dat we is... gingen alle rutten we helemaal beslagen. Ja, oké. En alles was wierd. Maar dan stiek je in wien. En dat weet ik het verschil. Het is nou echt kouder dan gisteren, ja? Als gisternacht. Ja. Ja, sure. Er komt nou lucht op het wetrek. Dus kind een komst te wezen op, ik weet niet meer wat de naam is van het fenomeen. Daar zitten algen, zeealgen in de vloedlijn, zeg maar. Ja. En dat gaat fluoriseren, soms, nachts. Ja, ik wel van een week een foto van in de kranten en ze zeiden dat Jirik van het hasten komst, dat is dat Jirik zocht van een week. Is het zo? Ja. En waar hangt dat van nou dan? Had de maatje maar hege temperaturen en het aantal algen of zo, maar die algen in de zee. En die schijnen er no te werden en omdat de temperaturen dan heeg binnen, haast komst, dat is dat verschijnsel jost. Ja. Maar ik had dat net jongen, hè? En zus het van nou hier dan? Of was het dan echt bij het wetter wezen of zo? Ik weet net, ik zit stiekem even te gluren, maar dat weet ik eigenlijk net. Nee. Nee. Maar een muziekje opzetten? Ja. Draait er vaak muziek of niet? Nee. Ik zeg, wat Ariane mij vertelde, nadat ze bij de werd zien, Gregory Porter. Ja. Dat vond ik wel mooi. Ja, wist hij nooit, ja? Nou, wel eens jet, maar zit net zo in mijn... Ja, dat is wel grappig, want ik jette dat en ik vind dat een mooie stem. Ja. En op een gegeven moment komen die band, die oudste jongens van mij thuis. Ja. En komen ze mij het noemen van Liquid Spirit. Ja. Dat wie dan een remix. En ik zei, dat nummer is, dat is van Gregory Porter. Ja. Nou, wie is dat? En nou, ik zei, zit je maar eens even in je letter. En dan heb ik het origineel dus. Maar hè, dat is dan, later is dat een remix worden. En die is heel, ja. De Clapton remix. Clapton remix. Oké. Ja. Nee. Maar ik vind het wel mooi om te horen. Ja. Maar dan willen we net die remix hebben natuurlijk. Nee. Oh, ik heb verkeerd gedaan. Nee. Gregory. Dat is. Let the damned wanna beat
There's some people down the way that's thirsty, so let the liquid spirit free. The people are thirsty because of man's unnatural hand. Watch what happens when the Draait je vaak muziek, Kel? Ja, ze dan wel een accent aan hebben. Soms dan ben ik wel eens aan het... Want die zie je nou daar, en dan... Ik vind helemaal niks, vind ik echt prima soms, ja. Maar ik vind het soms eigenlijk wel eens even zin en dan denk ik, oh, dat vind ik wel even leuk. Italiaanse muziek of zo, vind ik ook wel leuk. Wat van? Italiaans. Ja. Ja. Vind je dat mooi? Dat is van de muziek? Ik hou van heel soort muziek, maar die Italianen had ik net zo vol mooi. Maar... Wat voor muziek vind je toch mooi dan? Nou, haast alles. Nee, dat is... Nee, ja. Ik probeer echt mijn smaak zo breed mogelijk te krijgen en te horen. Dus ik vind echt wel serieus wel heel veel dingen mooi. Maar ik vind die Italianen, die... ik weet niet wat het is, die Zucchero-achtige figuren, dat is mij het... oh ja? Oh, ja. Dat vind ik ook mooi. Ja, hè? Ja, zie je, dit is dan... Neem maar eens een Italiaan die ik net ken, want dan wist veel meer van Italië als ik. Cocciante. Ken ik dus net. En welk nummer? Ja. Margherita? Nou, die kist toch wel. Ja? Ja. Ja, dan mag ik deze even jaren. Nou ja, dat maar eens. In het Nederlands kist die. Dat vond ik dus het verbazingwekkende van die muziek. Maar het is de Borsato. Ja. Nee, maar dit vind ik mooi in de Italiaanse... Nee, maar shit, dit vind ik net een mooi nummer trouwens. Hé, welke wel? Maar het ging mij meer om... als al deze nummers draait, ja. dan Paul de Leeuw die had het al jaren gezongen en Marco Borsato en André Hazes die zingt alles van deze man. Ja, dat is al hier Italiaans. Dus eigenlijk hebben wij een hele trits Nederlandse hits van Cocciante te danken. Ja, zo. Ja. Nee joh, ik hier van een beetje, hoe heet het? Maar welk nummer vind je zo mooi van hem? Hier zit Margherita, dat is deze. Nee. Hier zit Bella Senza Anima. Amano Amano. Cuerpes in Alma. Dat ging mij meer even om het feit dat het... Dat die Nederlanders... Nee, ik vind Barry White of Bill Withers vind ik altijd mooi. Ja. Bezorgd van de stemmen. Ja. Als dat Zucchero. Ja, Zucchero vind ik ook. En Gregory Porter en Bill Withers en Barry White. Dat zijn allemaal natuurlijk van die echte stemmen. Ja. Ornella Vanoni. Die had ook een hele mooie stem. Ornella? Ornella Vanoni. Ja. Vanoni, oh ja. Maar dat weet ik niet. Er zijn wel een paar nummers die mooi zijn hier. Of één of twee. Is dit? Dit is... Oh ja, dit is van Ocean 11. Kist die film? Ja, van Amma, maar ik heb hem nooit gewonnen. Nee? Nee. Maar, Ocean 11, net Ocean 12. Ja, zo. Had ik al je net gewonnen die film. Ik ben het een film kijken. Maar dit is Ornella Vanoni. Ja. L'appuntamento. De afspraak. De afspraak. Oh ja. Appointment. Oh. Ja, appointment. Ja. Nou ja. Cipolle. Cipol. Ja, dat wist ik. Oké. Ja. Dat wist ik. Maar waarom hadden wij met Cipol een Italiaans werd oornamen gaan, dat weet ik helemaal net. Nee, weet ik ook niet, maar dat is Cipolle.
Of andersom, hè? Dat de Italianen van deze week gaan. Nou, zo kennen. Nou ja, je wist het. En ik vind alle muziek mooi, ja, maar Bill Withers, dat vind ik altijd mooi. Ja. Ik ken het van ja, Lovely Day natuurlijk en ja. Nassan. Maar dan houdt het echt haast op bij mij, hè? Ain't no sense. Ja. Nou. Dat is wel van de muziek. Nou, meer van de muziek. Ik draai wel heel vaak muziek. Ja, hè? Ik probeer wel alle soorten maten wat net bij te houden, maar ik hou van oude singer-songwriters en ik hou van stevige gitaren en ik hou van elektronica en ik probeer best wel en van klassiek. Ik draai wel heel vaak muziek. Ja, ja. Als ik aan het werk ben, als ik zit te scrollen, als ik in de auto zit of als ik thuis wil ompielen, dan ga ik eigenlijk altijd muziek op. Ja. Ja. Ja, ik net, ja. Als ik dan denk, god, daar heb ik zin in of zo, dan ja, ik in de auto wel eens even zo. Maar dat ken ik zomaar weer dat ik de hele dag Radio 1 luister of zo. Ja, hè? Ja. Of ja. Sublime FM, daar kan ik wel over zeggen. Ja, Wat soul, vind ik wel. Ja. Maar het hoeft net de hele dag muziek om niet in te wijzen. Nee. Ik vind het wel leuk zo dan, ja, maar het is net. En draait dan muziek die het humeur versterkt? Of? Ja, ik denk het, ja. Ja. De Police heb ik wel en AC/DC vroeger ik wel. Nee. En, dus echt van alles wel. Ja. Dat weer, ja. En mijn zussen die maken altijd wel muziek. Creedence Clearwater Revival en zo is wel, dat van die oude muziek. Maar dat vond ik dan soms ook wel leuk om te horen. Ja. Nee, ik ken alles wel. Ja. Andere Hazes. Vind ik ook prima. Ja. Hij draait precies rondjes om je heen. Ja. En die vrouwen en hebben een beetje dezelfde muzieksmaak, dat ik wat met elkaar delen kennen? Bij je thuis? Ja? Nee. Nee, dan hou ik wel eens wat van, ja, ik hou ook wel de lounge muziek of wat, dan weer Sublime of dan weer wat anders. Ja. En dan, ik ken dat gejanker ook even af. Zo, dat is het, ja. Ja. Ja, en dat was, ja. Het is wel eens thuis, het is wel de stemming best niet juist. Ja. Dus, Ik draai in de eerst vaker klassieke muziek als in de maaltijd. Zo? In de eerst past dat meer bij je sfeer of zo. Ja. Nee, dat vind ik helemaal niks, ja. Nee? Nee. Ja. Maar ik zet ook geen AC/DC op, ja? Nee? Nee, oh, dat is toch verschrikkelijk. Nou. Nee, dat hoeft net op te zetten, ja. Maar ik zet ook vaak van die, hoe heet dat? Spotify, nee, wat heb ik dan? Spotify, ja. Dat is gewoon van alles wat, wist je wel? Ja, van die playlisten, van die airplaylisten. Ja. Had je nou een leuke Italiaan voor mij? Die ik net ken? Nou, zoeker ook is het wel, hè? Ja. Nou ja, Eros kist ik wel. Ja. Hoe heet die ook alweer? Ja, maar dat vind ik zelf net zo mooi. Dus Giovanotti, dat is wat meer. Maar dat vind ik zelf net. Als dat zelf niks vindt, dan zet ik hem ook net op. Nee. Gregory Porter wordt nog wel wat vinden. Ja, Gregory, dat vind ik altijd lekker.
Ja. Shit. Die lamp, die flikkert daar, was toch zeist. Dat is een vuurtoer ergens. En dan Ja. zie je het luchtje in de wolken. Hoe bedoel je? Nou, De foto daar van Schimel zeg? is dat... Het lijkt correct als die weer kaatst in de wolken daar. Ja, dat zie je toch net, dat zie ik dan. Ik zie het. Is dat skiën dan? Die foto daar is skiën. Ja, hè? Fjouke, ja. En wat is het doorlicht dan? Jok Stefan? Ja. Ja. This foot ground pressure is new. Whatever you do is up to you. But do me this, do Ik weet het niet, je zoon zit, wat ik op het eiland op Schimel zeg, maar... Dat is juist die lucht die is steeds minder duidelijk dan. Hè? Ja. Ja, zullen we dat, nou, dat kist nog niet zien, denk ik. Dat is een bootje. Ik denk dat het een boot is. Een vissersbootje. Ja, want hij beweegt. Ja, voor mij, hè? Ja. Ja. Want daarachter zit ook een vuurtoer. Ja, maar de Schimel zeg gaat 12 van dit worden, hè? Alleen een is maar actief. En die horen is al orde of zo, maar er zitten 12 van die worden op het eiland. Ja. Dus dat klopt. En dan zie ik nog een reet en een green knipperjachtje. Ja, dat Met die boot is aan tussen trof allemaal. Ja. Ja. Wat je dat hoort, hè, dat het aan jacht werd. Ja, onvoorstelbaar. En dan een keer gelien dat het echt Ja. al heel anders weer nou. Ja. Ik vroeger dan ried ik ook wel van Italië naar Nederland en zo. Ja. En andersom. Ja. En dat is echt zoiets. Dat kon ik dan denk ik altijd naar een wedstrijd of zo. Dan kon ik 2 dagen vrij of zo. Dan kon ik geen werk. Dus ik sloeg nergens op. Dat die het eerste hier dan, hè. Ja. En maar dat dan volle maan wie en het weer droeg. En dan weer correct als je slecht op die. Ja. Zo van, en dat letter is. Ik is nog, en dan ried het, en dan werd het nog heel rustig soms. Ja. En dan, maar dat lukt nog niet meer. Het wordt steeds drukker. Het is onvoorstelbaar. En wat dat betreft is het dreig om natuurlijk nachts even trot rijden. Nou, dus, dat lukt me net maar in één keer. Nee. Maar dan is echt onafgebroken in één keer van Italië naar Husta? Dat deed ik dan wel. In een eentje. Dus ik net even afwisselen of zo? Nee, ik moest alleen tanken dan. Ja. Nee. Heb je er weer gewoon 15 uur, wat is het? Nee, maar ik had wel eens in een heel korte tijd in een hele uur of zo, bijna 10 uur, weet ik het steeds. 12, 50 kilometer. Ja, maar dan zit alles mee.
Ja. Je weet, dat zei ik, en toen ik dat fantastisch, hartstikke leuk. Maar nu is het meer zo van ja, weet je, er kan van alles gebeuren onderwijs. Dus, ja. Ja. Het Boereiland, dat is ik. $12 miljard schatten ze hier ongeveer had dat ding opleveren. Opleveren? On gas, ja. Oh ja? Ja. Dus ja. Dat is ik. We kunnen hem wel lelijk vinden, maar het is wel een inkomstenbron. Ja. Staat dicht bij de kust uiteindelijk, hè? Zonde, hè? Ja. Het is echt wel heel erg lelijk, maar ja, 12 miljard is echt wel een heel soort geld. Ja, nee, dat is exact. Maar ja, dat is altijd hoe heet het? De uitdaging, hè? Ja. Ja. Soms dan, dat ik lees ik nog op mijn vriend. Ik bedoel, op zonnepanelen en aardwarmte. En, nou, wat kost het alweer? Ja. Ja. Ik weet niet wat het alweer kost, maar de investering kost ik natuurlijk. En het is rendabel hoe afvallen hier natuurlijk, dus dat is dan even mij. Trekt als elektrisch rijden in een auto. Nou ja, dat is ook even een dingetje dan, hè. En, maar ja, ik denk dat het wel de toekomst is, maar is het toch elektrisch? Nee. En ik heb in huis ook nog lang het nee, ik heb duurzaam. nee. Ik wil wel, maar je moet eerst het geld investeren. Ja, dus, dat vind ik ja. dus je zit ik wat te zoeken naar wat het beste moment is daarvoor. Ja. En elektrisch rijden, ja, ik weet het. Ik net precies, ja. Ik vind ik wel al die accupakken in zijn auto en al dat cadmium, wat dan weer uit Pakistaanse mijnen hellen we maar terug, lietse bandjes. En dat is wel eens uitrekenen hè, van wat topgear, wat uiteindelijk, als je maar de hele fabricage zo mooi neemt, het meest milieuvriendelijk is. En dan die kwam erop uit, maar dat is natuurlijk ook een beetje discutabel, maar die kwam erop uit. Je kan eigenlijk maar het beste gewoon in zo'n oude 21 Mercedes rijden blauw, zo'n stjonkende diesel. Want die is al maken, weet je wel? Dus die fabricatiekosten binnen. Want je kan wel zeggen van ik rijd naar een elektrische auto, maar dat ding moet wel wat makkelijker worden. Nee, ja. En op elektrisch rijden is volgens mij ik pas echt interessant, milieutechnisch, als dan zonnepanelen op je dak haast, waar meestal de elektriciteit op werkt. Ja. Als dat ding, want elektriciteit die hier in een gascentrale opwekt wordt, een gascentrale had een rendement van, wat is het, 50-60% of zo? En dus wat dat betreft kun je het gas beter rechtstreeks in die auto stoppen. Dat is uiteindelijk een hoger rendement dan wanneer dat gas naar die energiecentrale en dan bij dat je in de elektrische auto te lonen komt. Ja, en toch... Dus je zult alleen nog maar de elektrische auto rijden, maar dat hele proces daarvoor, dat onttrek je aan je eer. Ja. Maar dat gebeurt natuurlijk ook een heel soort. Om milieubelasting. Ja, dat is exact. Ja. Maar er moet toch eens een keerpunt komen. Ja. Anders dan stappen ze er net zo vol energie in, denk ik. Nee, en dit ken je natuurlijk ook niet. Dus je moet er ergens wel die omslag maken. Nou ja, dus, want anders dan, dat zullen ze toch al lang bedacht hebben. Ik bedoel, als ik het bedenken moet, dan weet ik niet hoe het komt. Maar ik denk dat de hele circus waar we nog mee bezig zijn, dat de mensen net wel nooit afgaan. Ja, ja. Ik vind de materie is te groot van mij. Om echt wat ik denk, je kan lekker goed ik denken van al die mensen. Maar dit is heel cynisch, hè? Maar al die mensen die daar nog mee bezig zijn,
die moeten al naar hun werk. Die zit ook in een kantoor, dat kantoor moet gestookt worden. Dus die gaat ik in dat hele proces gaat ik alweer heel zo Maar redelijk die ben wel aan het werk en die ben wel gelukkig. Als ze nou werkloos geweest zijn, dan ben je ongelukkig geweest. Dus... En dan kosten ze geen. Ja. Ja, dat is ik. Ja, nee. Ja. Nou, we praten 4 minuten en het is nou ja. Ja. Het is echt... Ja. Ja. Maar we zullen die zinnen net boven de horizon uitkomen als eerste. Dat is wel jammer. Ja. Wat is nou aan zijn als het naar huis is? Voor de bed of? Nou, dat weet ik niet. Misschien even, maar dan krijg ik visite. Moet ik even een ontbijtje mooi Nou, ze staan er gewoon of zoiets van, daar heb ik helemaal geen zin in, laat maar lekker. Ja. Wat doe je zelfs? Neem zelfs ook een stukje bal of zo? Ik kom zin in een stukje ballen. Ja, dan kijk ik een stukje ballen. Ja, maar dan dekken we de tafel even. Ja? Nou, dan dat even. En dan krijgt hij ook nog visite. Ja. En ik maak naar de kapper. Ik nog. Ja, maar dat is er beter van tevoren nemen dan ik. Nee, ja, hoezo? Nee, maar dit is voor de schoonhouders, hè? En die ben belangrijker als ik? Ja. Oké. Ja, ik zit daar maar 1 keer. Dat is weer? Nee, maar die ben 50 jaar oud. Oké. Wanneer? Dit weekend. Ja. En dat wordt een groot feest? Ja, zeker. Een heel groot feest. Bij dat? Nou, in Tjada. Oké. Oranje wat? Ja. Ja, hartstikke leuk. Ja. Gezellig. Maar nee, dat is altijd. Zie ik deze maar in thuis dan? Of hoe stoot Ja, dan mag ik wel lezen letten, dan neem ik ze mooi. Zoesten we mijn kinderen? Nee, ik zou ze naar de Een brengen. ja, daar zet het leuk ook wel. Ja. Nee, ik zou ze voorom brengen, want zonder die waarde die ik erbij ha, vind ik ze niks waardig. Het gaat om het verhaal van die erbij. Ja. Mag ik wat aannemen? Ja, maar eens even zien wat er onbeleg in de koelkast zit. Volgens mij ligt het onder in de koelkast. Ach, we hadden die limoncello helemaal niet honger. Nee, hoe is die ik nou? Ja, nou bij het ontbijt. Nou ja, voor mij is die maakt het mij niks uit. Nee, ik vind het zo stom om te lezen. Nee, maar ik had er nou eigenlijk geen zin meer in. En met wie ik partij bedoel, hè? Oké, nou dan. Oké. Onderin in de groentebak volgens mij laat in de noord. Oh, en in de bovenste dingen laat denk ik de. Nou, maar misschien dan moet ik eerst boter en cheese lezen. Ja, bingo. Oh, daar is de. Dat zie je, ja. Nou, maar eens maar even proeven. De limoncello. Altijd die uitkant. Ja. Maar het kennel, maar het hele circus maar is eigenlijk na je eten. Maar na je eten, dan maak je meer aan het werk natuurlijk. Dus het is, oh nee. Ja, wel, u ziet patroon in de Sarah. Nee, hij is nog nieuw, denk ik. Ja, dat is heel nieuw. Want we kropen aan naar bed. En dan ga je eigenlijk ermee niet naar honger. Ja. En dan hebben we dus jou is de dag, we wekken en we hebben heel veel honger. En dan ga je om 12 uur eten. Maar dan word je eigenlijk goed eten. En dan op 5 uur, nee, het rent heel nieuw om elkaar heen. Ja. Het is die eigen idee, dus... Ja. Ja. Nou ja, dan moeten we dat ik maar accepteren. Ja. Dat is het. Even, was er thee of koffie bij haar? Of oordrinken? Nou, zullen we een bakje thee nemen? Zie je dat wel? Daar heeft hij wel alles, hè? Ja.
Dat is wel wetter. Ja, zelfs dat ga ik, hè? Oh ja, best. Ja. En de wien die zit direct nog. Zullen we die direct bij je nooien? Ja, hij is niet goed. Nee. Ik zou zelf dan een ei voor die bakken kennen als er zin in haast. Nee. Nee? Ja, het tekent zo wel. Nou ja, dan wat zo. Zo jongen, dat gaat echt heel snel, hè? Heel mooi. Behalve van Ameland. Wist je hoe het nou is, maar zo'n man als Zelingen? Die man die is nou... Nee, dat 80 is... gast, denk ik. Ja, Hij is van zo'n 30, geloof ik. Is het zo? Zeg ik, lezen. Want toen zeg ik dat hij als band dus in een concentratiekamp zitten had. Ja. Hij is voor de oorlog geboren, ik geloof in zo'n 30. Dus stel dat dat zo is, dat scheelt nooit volle, dan zou hij nou 80 gaan werden. Maar. Ja. Ja, het is... Nee, ik... Wij werden het er, wist dat? Nee, weet ik. Israël volgens mij weg. Ja, hè? Ja, volgens mij dat het daar is met volleybal. Ja. Maar hoe en wat verder weet ik eigenlijk ook niet correct. En Avital, was dat... Ja, die is volgens mij fysiek naar werk. Ja. Toevallig omdat ik leeste bij het bankruis wie. Ja. Dacht ik van, ik hoop misschien dat ik ze daar even zie. Ja. Ze winnen er allebei net. Ze winnen allebei wel uitnodigen. Ja. En ben ze er net om praktisch redenen of ben ze net omdat ze Nou, weet ik het. een teleurgestelde houding kregen jegens Nederland of de bond of weet ik veel wat. Avital is ons klein een keer als... Ja. Ik weet niet hoe pijnlijk dat het best gaat voor hem, maar... Nou ja. En heb je er net bij toch in Atlanta? Nee, Misha, laat ook hier zien, dat is dan die... Ja. Die tweede spelverdeler. Met een Avital er net meer, toen. Ja. Volgens mij, dat zeggen... ja. Zie ik iemand het leuk zitten. Gewoon het tegen, hij is het gewoon. Ik ben bang voor net. Nou, dat is allemaal reer. Reer. Strawberry? Best. Ja, dat weet Nog ik niet. Maar... Ik denk dat ze wel wat teleurgesteld zijn. Hè? Nou, dat weet ik ook niet. Nee. Maar het is uiteindelijk... het is wel zo dat ze wel waardeerd worden. Het is net zo dat het... Iedereen erkent toch dat Zelingen de Absoluut. grondlegger is uiteindelijk van je succes? Absoluut. Ja toch? Ja. Nou.
Maar uiteindelijk is het zo van dat is het jammer dat je die ik ben niet zeggen, want als je net communiceren, dan je het zijn eigen leven leiden. No? Ja. Ja. Maar misschien laat het wel in het verlengde van het net communiceren of de manier van communiceren die er al in zijn actieve tijd met hem hier. Ja, dat wie natuurlijk ook net zo mensgericht op hem. Ja. Maar dat wie natuurlijk ook vrij monomaan op zijn eigen dogma. Ja. Dus op zijn eigen gelijk. En als je altijd uitgaat van je eigen gelijk, dan luidt de teleurstelling natuurlijk al op een loer dat er iets misgaat. Ja, maar goed, dat kan ik je kracht leiden. Hè? Ja. En je valko. Hè? Ja, maar die lezen vaak dicht bij elkaar. Hè? Ja. Ja. Dus wat dat betreft, dat is ook wel grappig, want ik heb uiteindelijk hier bij Avital op de kamer gesleept. Ja? Ja. En die week altijd bezig ja, maar die hield alleen maar over volleybal. Ja, dat weer de wereld net. En dan, nee. En dan hadden we dan spionnen samen toernooi. Ja. Dan wie het ook alleen nog maar, nou, in die rotatie, dan kom je van rechts en dan kom je dit en dat, dan moet dat zo. En, ja. En dan, maar als we dat nou anders doen, dan moet je je linkervoet iets meer naar voren doen en dan zo. Dus dat niet altijd. En dan wie op een gegeven moment tol horen, hier horen. Ik zei nou gaan we slapen. Ja, gaan we slapen. En dan gaan we lezen. Maar als ik het net zei, dan ging het maar terug. Ja? Dus op een gegeven moment wie het al horen. Ik zei, nou gaan we slapen. Ja, gaan we slapen. Dus hij moest onderbrutsen worden, want dan hoorde ik het maar terug. Ja. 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 Wat is er in je vrije tijd op toernooien of... Ja, naast al die trainingsarbeid natuurlijk. Ja. Uiteindelijk mag toch een soort vrije tijd? Ja, ik wil wat nou, sliepen, hè. Soms blijft sliepen. Rusten dan, hè. Ik wil wat lezen. Televisie. Maar, dus ik wil zeggen dat, ik wil, hoe heet het, videobeelden, dan, hè, we moesten net een soort video altijd zien. Van cheststanders en zo. Van jezelf, wat er misgaat en wat er goed gaat. Ja. En uiteindelijk weet altijd een beetje zo van weinig dingen moeten volleybal. Gaan we één keer heen. Hadden we een 10 dagen of zo in Israël. En dat wie in de kibbutz van hun. Waar Ari wennen hier, mijn Avital zijn mem, en die ben kijken. En dat is Avital ik Grutwen. En wat ik doe, hartstikke warm natuurlijk. In dag trainen, 2 keer. En dan een dag activiteit. Ja. En dat wie dan Jeruzalem of Masada of weet ik wat. Dan we trainen en dan weer wat dat was, Dode Zee, weet ik het. Je hebt zichzelf wel mooi. Ja. Maar dat hadden we alleen al derde in. Ja? Ja. Borentrips, nooit dat soort Nooit excursieachtige dingen? Nee, nooit. Dat is toch zonde? Nou ja, nee. Dat gebeurde net. Ja, het is zonde, maar ja. Maar dat snap ik wel, dat het net... Maar toevallig in die trip in Israël is het...
Ja. Ja, raar hè. Erg hoor, we zijn de hele wereld doorvliegen. Maar wel mooi dat we eens even in die kibbutz. Weet het minder trouwens. Maar... En dan is je een ex dan echt. En zijn zus. Kapitaal zijn zus. Dat is echt een nieuw principe no, met die kibbutz. Een soort van familie kibbutz? Ja, dat maar kibbutzen zijn toch vaak coöperatieachtige dingen, Ja, maar een heel dorp of... Ja. Ja, maar en dan ja, een beetje alles hier dan voor de gemeenschap, hè? Ja. En dan mijn aan rieten en dat weer op zichzelf wel heel mooi, hè? Maar ja. Ja. Ja, ik voel het altijd wel grappig. Was het nou een stikje? Ja, ik neem even zo'n pistoletje. Oké. Dat vind ik wel lekker. Lekkere meloen in er altijd van Ja. Lekker fruit altijd, de dringen dus. Ja. Reizigt het nou nog een soort? Op reis? Nou ja, gewoon als vakantie. Ja, zo in het buitenland mooie dingen zien en trips maken en zo. We winnen... Want die vrouw had een druk leven, neem ik aan. Als, ja, die had haar er ook, ja. Ja. Dus maar is we het... gaan... Ja? Ja. Is het droom. Toch? Ja, dat denk ik, ja. Of het is een Wat is je nou de helft wat? Dat is hier wel heel hard. Ja. Ja. René shot er nog bij alsof het doorgaat. In de macht. Ja. Maar is er genoeg tijd en zin om een leuke reizen te maken te keren? Nou, Of mijn band erbij natuurlijk. Ja, we gaan nooit together, nooit zo vaak. Nee. Maar met mij vind ik het wel leuk met de band natuurlijk. We gaan graag naar Italië. Ja. En een paar jaar in Vlien ben we naar Zuid-Afrika geweest. Ja. En dat wie dan met allebei. Ja. En dat wie een beetje zo van, een beetje een speciale trip, zo van, nou, dat is het laatste stukje. Dus, en wat, daarna na het weer krijgen. Hoe het laatste stukje? Nou, die jongens die kon hun eigen gang. Ja. Gang, ja. No. En dan, of mijn vriendinnetje misschien, of mijn jongens, vrienden, of... Dus, die twee oudste jongens bij die twee jongste famkes in hetzelfde huis wonen een soort of net? Want ze komen in verschillende huwelijken. Ja. Nee, maar die hebben wel, ja, die kunnen goed mee naar. Ja. Ja. Dat is hartstikke leuk. Ja. En nee, die ben er altijd bij. Altijd wat te beleven is natuurlijk. Ja. Maar wij gaan, ja, wij ben ik wel eens met Art en ben ik wel eens op de Schelling of zo. Dat vind ik ook altijd leuk, weet je wel. En we zijn op een jonge tijd wel eens met de boot wordt. Dat kan ik leuk wezen. En dan ben ik liedje vakantie. Ja. Zeggen ze bijvoorbeeld. Maar ja. Je laat ergens onder snitselbaar? Ja, de vader van dat daar. De boot leidt dus. Ja, zo. Ja. Maar de rest, vakanties en zo. Wintersport zo nou en dan zeggen. Dat het, vind ik ook wel eens even leuk. Ja, van alles wat. Ik vind alles wel leuk. Nou. Maar vaak komt het toch weer op Italië dan. Nou,
Ja. Dat Lonen had een soort bij die losmaken. Ja. Dat is ook zo. Ja. Had je ook wat een favoriet? Nee. Nee. Ik wil eigenlijk nooit 2 keer op dezelfde plak blijven. Oké. Nou, maar ik zeggen, ik kom van mijn werk wel, nou net heel vaak in het buitenland, maar we waren er natuurlijk snel nou wel eens ergens dat je van een programma in het buitenland moet staan. Ja. En dat vind ik eigenlijk leuker als op vakantie. Bij het buitenland. Ik ga altijd een beetje zo'n soort haat-liefde verhouding met maar ergens 2 weken te staan in het buitenland of zo. Dus van mijn werk vind ik het leuk om in het buitenland te werken. Ja. En dingen te zien en dingen te doen. Maar dan heb ik een doel weer, dan weet ik waarom ik daar ben en wat ik daar doen moet. En dus wij gaan wel op vakantie, maar dat hoeft net per se in het buitenland te werken. Nee. En ik moet sowieso net 2 keer op dezelfde plek werken. Nee. Maar wel 2 keer hetzelfde land werken. Ik ben zo wel weet hoe vaak in Frankrijk geweest en Duitsland. En Italië is voor mij redelijk onontgonnen terrein, mag ik zeggen. Ja? Oké. Ik heb 1 keer in de Dolomieten geweest, maar volgens mij is dat meer dan de Italië ervaring. Ja. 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 Dus ik wil er heel graag eigenlijk nog wel eens heen. Ja. Nou ja, verschillende plekken in Italië, want het is natuurlijk overal daar wel. Ja, nee, dat is ook een groot land uiteindelijk, hè? Ja. Maar ja. Ja. Mare in Monte, hè, zeggen ze altijd. Dus Bergen en meren. Ja, Bergen en de zee. zee. Ja. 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 En, ja, dat is daar een soort, ja. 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 En lekker rieten. En ik vind, ja, de meeste vind ik altijd leuk. Dus. Ja. Ja, maar ik heb net zo'n typisch favoriet Londen. Ik vind Frankrijk vaak mooi, Spanje wel. Bergen, de Alpen vind ik altijd mooi. Ik ben geregeld in de Alpen geweest. Oh, ja. Maar omdat ze dat ik niet mooi vind als de oren of zo. Nou, Oerdal zou een beetje zijn, dat vind ik eigenlijk het leukst. Ja. Ja. Oerdal waar ik nog nooit west, dat vind ik het mooi. Dat is een beetje het uitgangspunt. Ja. Nou, wij nemen. We gaan met vrienden. En dan geven hij een fiets mee en ik een fiets mee. En dan gaan we wel eens even fietsen. Ja. En Altijd op het vlakke of ik wel in de bergen? nee, een beetje heuvelachtig. Ja, Wel. ja. Ja. En dat is wel aardig pittig voor mij, tenminste vind ik. En, Ja, maar dan was het aardig wat kilo's bergop zijn te krijgen. Ja. Ja. Makkelijk. Dus dat is ook een leuke manier om even wat van een game te zien. Ja. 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 Als toch. Tenminste wat energie heeft om die hinnen te zien. Want naar boven fietsen, dat valt niet altijd wel af, ja. Naar beneden gaat het makkelijker. Ja. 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 Wel een mooie manier om vreunskip te onderhouden. Om te gaan op een fiets te springen en de bergen in. Ja. Dat is mooi. Ik ben bij diezelfde jongen waar ik, we hebben nog bij fietsingen. Daar ben ik ook, maar heb ik ook die nachtwandeling met die in die bergen. Om de zinnen op te zien komen. Ja. Wij zijn altijd wel wat, of hij is altijd wel wat ondernemend en ik vind het altijd wel leuk om daarop in te jacken. Ja. Ja. Ja, dus de band vind ik ook altijd belangrijk. Dat die een beetje een zwembadje of zo, weet je wel. Ik vind dat altijd wel mooi. Nou, die meisjes nou dan ik wel zeggen wat gags bezien natuurlijk, maar
Het meeste vind je lekker thuis en het zwembadje. Ja. Wij maken dan graag het eten. Dan hebben we een wijnkantine of zo. Harry Benefit zoiets van, wat het dan? En dan sleept ze net mooie kathedralen in en zo. Nou. Nee. Nee. Maar die stel ik net beschermd? Ja, vind ik wel leuk. Ja? Ja. Altijd bewonderenswaardig hoe dat al die ervaring aan het bokst is. Daar verbaas ik me hoor. En Want je zulke mooie gebouwen, Ja. bouwen kennen in de middeleeuwen, Ja. zonder machines. Ja. Ja. En in het ene dorp is het nog mooier dan het andere dorp, 2 kilometer verderop. Mhm. Verbaas ik me hoor inderdaad. Aan de andere kant vind ik het soms ook, aan de ene kant ook een heel soort bewondering. En dan denk ik van, goh, wat hij je zo te danken aan die kerken, dat ze zulke mooie dingen bouwen konden, dat die daar terug gebouwd binnen. Ja. Aan de andere kant denk ik weer, die hele middeleeuwen, 1000 jaar lang, is er eigenlijk niks zoals moois gebouwd als ter ere van die religie. Ja? De Romeinen, die bouwden al je prachtige gebouwen, zeg maar, voor hunzelf. Ja. En daarna in de middeleeuwen, het enige mooiste wat gebouwd is, met die kerken en die kathedralen. Eigenlijk is dat heel raar. Dat je zoveel energie stekken, nou, dat had enorme inspanningen gekost om die dingen te doen. Ja. Alleen van een geloof. Ja, hij mij een beetje vreemd beeld natuurlijk. Ja. Maar die aflaten. Ja. Ja. Maar ja. Ik ben een soort kerkenbouw, denk ik. Ja. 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 En die grutten, daar dient ze rustig een paar 100 euro. Ja. Maar zien wat het kost had toen. Ja. Dan, wat zei dat dan? Dan gooiden ze eerst vol zand om bij de bovenkant te kennen. Zo. Ze gooiden de kerken en dan gooiden ze de zand in, dat ze naar boven koelden. Is dat zo? Dat wist ik niet. Ja. Lekker smaakje, hè? Ja? Ja, prima. Hartstikke leuk. Onvoorstelbaar. Is wel weer daar. Ja. Tja, hier wordt nog een hoeken. Nou? Je het uiteindelijk best hut. Ja, zeker. Nou, dat is Als het wel, dan had je niet genoeg zitten, hè? Ja. Je gaat toch best hut. Ja, ja, onvoorstelbaar. Maar dat het echt nog maar 4 uur is, dat bedoel ik. Ja. Wat is dat voor baken eigenlijk? Dat is bedoeld voor de skipveers van vroeger. Het is een oud ding, een soort van surrogaat vuurtoer, zeg maar. Zo van, nou ja, daardoor had al vuurtoer, maar op een oorspunt zetten we naar de baken van de skippen. Is dat het? Ja, dat had ze mij verteld tenminste. Oké. De vuurtoer misschien maar zeggen, is ik dooft. Ja.
Dat is ik op even zien. Op de Schelling. De vuurtour daar, de Brandaris. Ja. Die is financierd ooit met behulp van Joop van Kampen. Wist ik. Oh ja? Ja. Ik ga in Kampen wennen. Oké. En toen bestie op een gegeven moment de Brandaris 400 euro, ik weet niet precies. En toen ging de burgemeester van Kampen, die ging Jeneta, of die waren uitnodigen. En die mocht ik wel zeggen en die kwam mij een vlammend betoog dat de Schelling eigenlijk alles aan Kampen te danken heeft. Ja. Nou ja, uiteindelijk, als het zo, dan is het uiteindelijk wie dat een iepen verbinding zijn, de ISO. Ja. En dan mag het op die manier de Zuiderzee en dan staan naar boeten. Maar ik denk zelfs... Of is dat meer logica? Nee, maar het is zelfs af, volgens mij, nog in die jaren. Die Zuiderzee wie eigenlijk nog helemaal net een zee. Dat wie eigenlijk gewoon dat wie eigenlijk de monding van de ISO. Ja, zo. Dus dat wie volle smeller. En van oorsprong. Als de oude kaarten zeg maar, dan had zeg maar die westkust van Friesland. Die wie nog volle westelijke. En de oostkust van Noord-Holland zeg maar weer oostelijke. Dus dat wie eigenlijk een droogrinnende slenk. En dat water, dat lag je op een gegeven moment bijna helemaal droog. Dus eigenlijk wie die monding van de ISO, wie zit maar tussen de Schelling en Friesland. Ja. En daarom kwam daar die eerste vuurtoer. Dus het weer, ik het idee van dat het recht uit, recht om wie. Ja. Hè? Ja. Ja. Kun je het licht regelen hier of niet? Ja. Oh zo. Oh zo. Oh, dat ken net meer vanuit de regiewijn. Ja, ik meer dat het vanuit de regiewijn komt. Ja, maar dat niet ik volgens mij. Maar, Ja. Had ze nog iets nog, joh? Want dat mag nog even. Ja. Voor als ze bij de kapper een kop koffie krijgt en een koekje. Ja. Ja, joh. Zit maar een stukje kunnen de bal in. Volgens mij is hij al opkomen, net. Is het al 4 uur west? Nee. Ah. Nee, 4 uur 8, 8 minuten over 4, hè? Dat zou het, ja. Goh, dus was helemaal net beelden bewaren, fragmenten van al die volleybalwedstrijden op die netvlies. Ik kan net omtonen van, dit had ik als het mooiste moment viert. Van al die wedstrijden, al die jaren. Nou. Ik zoek net in een moment een beslissend blok in een beslissende finale. Waarvan ik denk van ja, die kan ik nou wel oproepen. Ja, we winnen ze vol in. Nou. Hoor op maar. Nou. Nee. Maar een ultiem moment. Nee, ja, nou, er zijn wel meerdere dingen natuurlijk gebeurd die heel belangrijk bij het binnen. Maar om nou te zeggen van dat is het, of nee. Ja,
Olympische Spelen bij de wedstrijdje in Bulgarije. Dat we 2-0 achter stonden, dat weet ik wel. Maar... Wat is dat toen niet? De best erin kwam en het is goed kwam. Maar hast je vooral toen weer vooral een mentale inbreng? Of weer vooral dat het ontzettend goed begon te blokken? Of Ja. Waarom is die wedstrijd keert? Weet ik niet. Maar dat wie meer zo van, oh. Dat je soms van dat soort momenten herkennen natuurlijk in de wedstrijd. En het kan de ene kant uit en het kan de andere kant uit. Dat ben ik bij een finale geweest. En dat is nu, dat weet ik dan weer wel. Ja. Dat we in Londen, Brazilië, China en Rusland. En Brazilië zit 2-0 voor en de tweede set 24 10, zeg maar. En die coach van Brazilië die denkt van, ik wil nog even mijn collega waar ik vroeger zelfs mee spelen had en die is nou ik nog bij het team, die krijgt even een paar minuten even. En die komt er niet en dat is 24, 22, 24, 23, 24, 24 en ze verliezen uiteindelijk die hele wedstrijd. Dus dat tipt me wel bij. Ja. Maar dat is zeker, dat is een andere wedstrijd. Ja. Dat is onvoorstelbaar hoe dat en dat hier achteraf wie dat ik zei, ja, hij zei ik wil hem even de kans aan. Ja. Maar dat Ja, nu hoor. een foutje. Ja, een duur. Ja. Een duur nu. Ja. Maar gewoon, ja. Was er nog twee? Ja, lekker. Ik ben wel eens een keer, ik ben vaak, maar ik beste blokker van een toernooi of zo. Ja. Ja. Zeker zijn niet dus? Ja, best. En ik zie altijd mijn statistieken. Dus het is geen jurysport of zo. Nee. Maar toen werd ik in één keer, dan is het na het toernooi. Eerste, tweede, derde, hartstikke mooi. Ja. Nou, dan komt het most valuable player. Ja. Nou, de best server en de best dit en de best blokker. Nou, dat wie ik. En dan kwam ik nog de best digger, verdediger. En dat wie wij Jan Postuma. Ja. Nou, en Eelstenier, ja zeker. En dat ze trokken in de warhellen. Ja. Maar dat wie wel zo. Ja. En hoe kwam dat? Volgens de statistieken, wie het zei van nou, alles wat, stel dat dit die gebied is, ja, en dat de bal de voeten is, en de dorst net zo, Ja. dan rekenen ze hem net. Ja. Maar op het moment dat je een beweging maakt, dan wordt het teld. Ja. En ik zie, misschien iemand ooit wel 15 bal, maar ik kies 6. Ja. Maar ik kies 6 van de 6. Ja. Dus mijn percentage weer heel hoog. Ja. Dus het ging nergens over. Maar goed, ik had 2 keer op dat zit me nog wel bij. Dat is extra vreemd. Vreemde dingen. Ja. Misschien gewone dingen net, ja. Komt er nog niet een droom voor? Een volleybalfragment? Dus morgens werken was dat ik zei, hey, ik ga een stukje wedstrijd herbeleefd? Nee. Of? Ik herinner me eigenlijk zij zangen te dromen. Nee? Nou, bijna nooit. Nee, ben ik dan echt vreemd? Of, Zeg ik steeds dat vreemd nou, is? nee, maar dat is, nee, helemaal niet. Nee. Een zwarte beest. Nee, maar goed, dat... nee. Ik weet nog wel
als ik dan in Italië, dan leiden we tussen de middag wel eens even te rusten. Hè? En dan slipt ik wel eens. Maar dan begon ik wel te dreamen. Dat vond ik altijd, en van 's nachts wist ik me helemaal niks te herinneren. Nee. En van de middags, als ik een middags in sliep voel, dan wie het wel, dan wist ik het wel. Ja. En, maar dan wie het altijd. En dan droomde ik in het Italiaans. Dus dat op zichzelf dacht ik, ja, dat vind ik wel grappig. Ja. En dat heb ik nog niet meer. Maar uiteindelijk is dat. Nou, dat zei ik ook altijd. Ja, er is ook wel eens een keer een jongen geweest, die zit in het jeugdteam en die vreeg om mij van. Nou, ik wil eigenlijk wel naar Italië toe. Van, heb je ook nog adviezen? Sorry. Ja. En dan zei ik, ik ben al bezig met een cursus Italiaans. Nou, ik zei, ik zou daar maar mee stoppen. Ik zei, ik zou maar beginnen met volleyballen. Ja, zo van, de krijg de verkeerde volgorde wie dat had. Ja. En hij dat snapte er ook wel. Zo van, maar hij denkt van ja, dat is, want ik hier ooit eens een keer zijn in een interview. Zo van, dat is heel belangrijk om de taal te leren. Want je bent uiteindelijk te gast. Ja. Dus je moet. En ze kan heel slecht Engels. Nou, dat is hartstikke wel jet. Mijn Sorgi. Dus ja, dat is. Wat dat betreft is dat is altijd. Met alles, ja. Het lang was het beste, maar dan moest je ompassen. Ja. En het beste is dat wel als het de beste en dan moest die. Ja, vind ik tenminste niet, hè. En ik heb wat dat betreft ook altijd wel er voor je verstaan. Maar het is mijn geluk eigenlijk geweest dat ze heel slecht Engels konden. En er was één coach in het begin, Frigoni, wie dat. En die vond het zo interessant om Engels met mij te praten. En daar verstond ik er helemaal niks van. Nee. En dat wie eigenlijk soms wel wat steun. Ik zei, sorry, maar en dan begon ik het Italiaans in hem te praten. Ja. Om te vregen van wat hij eigenlijk zei. Ja. Een beetje gênant. Ja. Dan maken we nou even die kant uit zien. Hè? Volgens mij is er aardig wat leven daar op die kant. Je rijdt een hoop scheepvaart langs, volgens mij. Ja, daar had zijn hoofdroute heen, boven de Warnloos. Ja. En die. Zo. Hé, kijk eens, ja. We hadden geluk, want het is maar een heel hoekje, want hij is door binnen een minuut is hij weer voort. Maar dan, we kunnen ze daar weer opkomen, Sjan. Ja. Wauw. Dat is een iets skiën, heb ik tussen de wal gebracht. Ja. Ja, verdomd, hij komt er echt omheen. Just. Nou, dat is daar. Dat moest even vanmorgen even bij onthouden natuurlijk. Maar. Wat is hij dan maar een liedje eindje voortbest eigenlijk, hè? Wat had er nog maar een liedje? Omdat zijn kwart en acht, ja. Ja, dat is wat dat betreft, maar dat sterrenstelsel van u is onvoorstelbaar om dat een beetje wat te begrijpen. Ja. De logica zit er wel in. En het feit dat ze mij de ontdekking van het heelal en van de sterren, dat ze uiteindelijk
lieke volle ontdutsen ha als een amer voor mijn zoon. En Hoe bedoel je? nou, dat ze dat er eigenlijk is dat wie die Dijkhoff, wie dat hè? Dijkgraaf? Robert Dijkgraaf, ja. Die hier dan op een gegeven moment zei van een hamer voor mijn zoon. En dan nam er een nusje vol uit. Ja. En hij zei, nou dit is het melkwegstelsel. Ja. Nou, en in die emmer is wat we tot nu toe ontdekt hebben. Ja. En ze verwacht eigenlijk dat er net zoveel sterren zijn als het zand op de hele wereld. Ja. Ja. Dat het iets immenselijk grut is, ja. Dat snap ik, daar kun je in je verbeelding niet bij, no? Nee. Nee. Maar het is wel mooi dat er weer omheen komt, die zinnen. alle dagen weg. Toch hebben wij in 100 jaar zo vreselijk volle ontdekt. Ja. Wetenschappelijk. Wat je natuurlijk in duizenden jaren daarvoor nooit. Nee. Dus in die zin. Dus ik zei van nou, ben we dus uiteindelijk al heel. Als je in zo'n kwaliteit zoveel ontdekken kunnen. Nou, dat je altijd wel het vertrouwen dat we de rest uiteindelijk ook wel een keer ontdekken. Ja, ja. Nou, ja, dat zei ze ook. Maar als dan bij Nike is dat als dit een tietsbalk is van de wereld, hè, dat je de Big Bang en hier is we hebben ook binnen. Ja. En dan is dat als dit nou de 12e maand binnen, hè, 12 maanden, januari, februari, dan is het december, dat is dit stukje dan. Ja. En dan is het de laatste 30 seconden, Ja. net minuten, maar seconden van december, dat pas de mensheid op aarde is. Dan denk ik, dat is echt haast net voor te stellen. Nee, hoe is het door die vogels, maar die evolutie is van nou, die krijgen wat langere snavels. Nou, dat is dan, dat maatje bij mij. Ik weet niet hoe vol dat is, of dat millimeters is of centimeters. Een centimeter is ook heel wat bij. Ja, een centimeter is al heel wat, maar dat er al zoveel gebeurd is, was toch 1600 hier, ja, dat gaat nog wel razendsnel, dat is weer, ja. Misschien willen we wel gewoon een tussenvorm weg. Ja? Uiteindelijk ben wij gewoon een tussenvorm. Want Ja. nou, komt daar natuurlijk weer een of andere soort. Ja. Uiteindelijk gaan wij een keer onderuit natuurlijk als mensen. Absoluut, ja, ik denk het ook. Uiteindelijk gaan wij als eens een keer te kwarte snavels. Of Ja. Ja, toch? Ja. Of te lange tjen. Ja. Of de grote ego's. Ja. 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 Nee, maar dan. Dat is, ja, en er is net een of andere apensoort die zich nog ontwikkelt tot mens. Zodat, dat ken ik wel gebeuren. Ja, maar dan denk je al dat, dat de superieure volgende soort ook een mensachtig is. Maar misschien wordt de superieure volgende soort wel een worden wiermachtige. Oh, of een robot. Ja, kan ook nog. Ja. Ja. Ik ben één keer pissie. En zullen we dan aan zo even ja. moeten zien? Ja, best. Ik denk dadelijk ook even een kusje. Even kijken hoor. Oh, ja. Ja. Ja?
Ja. Dat valt je in. Ik help wel. Ja, hè? Had je een jas bij je? Wat heb ik? Had je een jas bij je of is dit... Nee, dat is het, ja. Maar dit is het. Ik weet niet hoe lang als het voort wil. Ja, een hoek of 2 draaien? Oh, dan ren ik vast die kant uit. Nee, dat is wel lang meer. Hoe is dit dan? Zeg maar nou. Ja? Ja. Als je daar aan waai bent, dan nemen we dat al mooi naar de afwasmachine in het huisje. Oh, zo. Dan gaat het eerst in. Als we dan het 1 keer ver staan, hè, die bal? Nee. De hele nacht naar 1 keer ver staan. Nee. Ik haast de neiging om hem... Om niet te jan? Om hem niet te jan. Om gewoon te zien van... Waarom? Hoe goed ik voetbal ik nog. Ja. Ja. Want kijk het hier wel even mee, hè? Ja, want ik dacht al van, nou, het zal wel wat warmer worden, maar... Nee joh. Ja. Misschien dat zin eraan hoe heen komt wel, maar ja. Voorlopig nog niet. Ja. Wat? Het lijkt wel wat in een brand zit. Die reekplom. Oh. Maar dat is op het water. Oh ja? Ja, dat is misschien. Naar de kieker. Dat is net het land. Wat, ik een skip onder hem? Nee. Nee, die vader onder terug. Ah. Die is er nog voorbij. Ja. Ja. Zou dat net onder festival wijzen dan? Oh ja? In Greensland, zeg maar. Nou, zeg maar, lauw is ook voorbij. Oh, dat zou ik nog wel kunnen, ja. Ja. Of soort een energiecentrale Oh, ja. in Eemshaven wijzen. Hoe zou je zien? Ja, ik weet het. Ja. Hoor. Zit het? Ja. Ja, ik weet het niet. Nee, ik weet het niet. Ja, misschien jaren we het nog. Ja, op Nijs. Ja. Maar een bron had vaak donkerder. Dat soort een energiecentrale, dat soort Eemshaven. Maar dat is wel heel veel voor. Nou ja. Weet je niet vannacht ik nog zitten kennen? Ja, nou, ik vond het wel lekker. Ja, hier staat mij wel leuk in. Ja, en dan kost dat wat tasje van boven. Ja. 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 Nee, wat dat betreft vind ik het altijd wel lekker, hè? Een beetje warmte. Ja.
Je leest wel wat beestjes hier. Lietse moesjes. En de rest. Knietjes. Had je hier al wat zoeken dan, hè? Onbeesten? Ja? Nee. Nee, hè? Ja, vogels ook vliegen, maar Ja, zo. onbeesten had ik hier nou eens niks, jongen. Nee. Nou, had ik dit hoekje nog maar één keer erom van een week, hè? Ja, oké. Maar ik weet niet wat je zit. Daar verderop schijnt een kolonnetje lepelaars te zitten. Oh. Daar ze hier heel vies mee binnen. Oh ja. Ja, wat dat betreft is dat wel bijzonder, want het is op Vlieland te gek of net. Dat daar lepelaars zitten, Ja. dat zou het kennen. Ja. En je komt er misschien nooit weg. Huh? Nee. Net een plak wat je even... Als je die net een keer los Ja, loslijk.
dat betreft had elk gebied zijn eigen bijzonderheden. Denk ik, hè? Ja. Als je wat terrassen hier hebt. Ja. Daar is dit ook wel zo'n boertje. Ja. Maar dat mag je dan gewoon beginnen, zeg maar. Wat zei? Dat mag je dan gewoon deel in. Want door zei dit paard hier er weer om. Zo. Dit paard brengt dus weer waarom bij uw studio. Ja. Ja, maar je weet ik allemaal. Is troep hoor, nee. Ja. Zullen we dan gewoon ongespeeld werden een keer? Het ziet eruit alsof dat door de zee een keer delen aan is. Ja? Hè? Nee, ik weet niet. Dat is net een veldstadplaats werden. Nee. Serieus net. Bolletje. Oh, dan maken we hier de helft, denk ik. Ja. Nee. Dat is een mooie strandjutter wijze, Jan. Ja, goed. Zo zit je te scherm weer op. Hè. Ja, maar ja, hoe komt het hier? Is het echt omgespeeld worden? Ik denk het. Dat het hier doorheen denk ik. Dat, Ik denk het. Bij een flinke storm? ja, misschien. Ja, misschien wel. Ja, want uiteindelijk is het met Saheli die in de. Nou, wat is nou mooi? De opkomst of de ondergang? Van de scène? De opkomst? Ja, hè? Vind ik wel. Je hoort ik? Ja, nou, weet ik niet. Ja, ik vind het wel mooi. Ja. Ja. Ben ik een dijmeisje? Die opkomst die laat je dichter naaier aan het het als de ondergang. Ja, weet ik niet. Ja, dat is weer alweer mooi, maar ja. Het is die een keer net zonder door, hè? Ja. Wij rennen verkeerd. Nee toch? Nee. Dat is een olifantenpaard. Dat is een olifantenpaard. Want? Nou, weet ik niet. Dat is een oud snijden. Quattroversie. Ja.
Ik denk als je er... Ja, dat zie je luid al weer van hier. Ja. Als je een paar weken kamperen zo in dat ding. Ja. Dat is het mooiste ding in Sjen. Ja, vaak denk ik ook wel, ja. Ja. Maar vaak is het de stilte. Ik bedoel, er is nou aardig nog wat beweging in kan heen. Ja. Maar als je gewoon zitten is, dan... Ja, precies. is er niks, ja. Gewoon als de woltje ervoor zetten. Ja. Kijken in een hoorn. Ja. En dan gebeurt er van alles. Ja, dat is goed. Ja, mooi. Hij eerst de zek net zitten hier net. Helemaal nog daarboven niet. dus. Nee. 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 Ik hoop dat het nog een beetje komt. Ja. Maar ik zie nou wel, dit ken je dus ik wel als een ochtendzitje. Ja. Nou, dat is dan nog even zitten gaan. Ja. Nee, en we heen die fjord dingen. Ja. Ik denk van nou, dan kun je hier, dan kun je misschien nachts een keer lekker zitten. Ja. Maar dan maak je fjord mooi omdat het te droog is. Oké. Dus ja, dan, nou ja, vannacht is het sowieso te koud, maar eerste nacht dan, nou, op een of andere manier is er nog net van koud. Nee. Weet ik net dat er nog van komt. Ja, misschien komt het wel. Zit al goed, shit, dit is dus. Ja. Je hoort de elkaar, dit is de wien van vannacht. Die Ja, gaat ja, nou, ja. dat regelt hij er doorheen. Ja. Mooi hè? Ja. Drempels. Ja. En een drempel. Ik vertelde heel jong over de drempel. Ja. Hebben we dit toch al voor de tweede keer over dit nou, hè? Ja. Om het begin ik dat vregen, zo van wat is de bedoeling hiervan? En die man, die jongen dat meer, hè? Die is weg. Die moort hier vlak voor de kust. Ja, verdorie. En daar inderdaad. 1, 2, 3, 4 of 5. Ja. Dat ben ik je vissersboot, toch? Nee. Ik heb hem voor die staan, dus loop me heen. Ja, weer al die vis. Ja, hè? Ja. Ja. Dat is echt een wereld. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, 4 erop ook. Ja. De riochzek. Ja. Nou, die pluim, die rookpluim, die gaat me terug. Waar is die nou? Ja, dat is het. daar. Tussen die dingen. Ja. Hij ligt ook heel breed, hè? Ik bij de groenal, zeg maar. Ja. Ja. Het meest logisch is hoe steeds inderdaad. Dat hoe heet dat? Energiecentrales. Ja. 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 Goh, wat mooi hè? Ja. En dat hele hege daar dan, Jan, daar, is dat een boorplatform ook? Ja, daar staat een klutie skippen. En er zit hier een woord, zit iets heegs achter. Ja, is dat net hetzelfde van wie is er? Oh, daar, ja. Ja, weet ik niet. Nee.
Wat is er een soort hè, op zijn zee? Ja, dat Een leeuw, hè? ja. Onvoorstelbaar hoeveel er op het wetter, en onder wetter. Ja, daar hebben we nog niet jongen. Nee, we staan. Ja. Nee, ja, wij weten, dat zei ik laatst ook. Ik zei, wij weten alles van de olifanten en de leeuwen. Ja. En van het spul wat vlakbij is, weten we, nou, eigenlijk, ja, hoe zit het eigenlijk? Ja. Dat is vrij bizar. Ja. Ja. Vind ik tenminste. Ja. Ik denk van nou. Klopt. Ja. Ja, dit vind ik ook altijd een hele mooie kant aan. En dan denk je bijvoorbeeld dat die wilde beesten die in Zuid-Afrika jongen zo bijzonder binnen en dat is natuurlijk. Ja, dat bleef het echt. Een zeevoer of zo. Maar de skrier is ook heel bijzonder, want die Ja. komt ik echt alleen nog maar hier voor, weet je wel? Ja. En die vliegen we op een deel van Afrika naar hier. Maar, Ja. maar omdat wij ze hier wel joggen, denken we dat dat heel. Nou. Ja, maar wat ik bedoel is, ik zeg van met die zeevoels, hoe breeden die en hoe vaak en wat eten ze. Maar ik, nou ja, de lietse dingetjes, wat wie het nog meer goed zeggen leest, maar volgens mij, mijn 3 jongen, 12 van de eerste leg en 1 van de tweede leg, denk ik dan, want voor zijn kind is het net. Nee, nee. Dat ja. Maar is het kind dat dan? Hè? Is het twee keer aangeleden? Ja, blijkbaar. Ja, nou ja, dat, ja. Ja. Maar hoe zegt ze dat het van verschillende, omdat ze verschillende grutten hier? Nou, er was één mem en twee grutten en een heel lief piekje van een dag, joh, twee dagen. Oh, wat weer een adoptiepiekje. Ja, zo. Nee, maar dat is ook heel. Ja. Ja. Ik denk dat ik die haast eruit laten, maar zoet zien saai zijn weg. Oh, hey, ja. Ja, hiervoor. saai worden, dan mag die voortstuur worden. En Mart, ja, dan komt de volgende. Nou, voortsturen zei ik. Ja. Het is kwartier voor saai. Ja. Kwartier voor. Ja. Was het hier echt een kop koffie of net? Zullen we dat wel? Het kind nog correct hebben, hè? Ja, vind ik wel lekker. En dan moest nog nooit denken hoe waar het eventueel over haar was. Hebben we nog iets vergeten vannacht? Ik weet net, was toch wel hier in de hal haast. Nou, we hadden heel veel dingen uitgebreid bepraat. Ja, een soort volleybal. Ja, maar wij fantastisch als je kan. Ja, weet ik niet. Ik dacht van alles wat. Ja, hier is het verwachten dat we nog rode dingen gaan doen? Ja. We staan teleurgesteld. Dus ik van, ja jeetje. Dan had hij alleen maar een volleybal vrij. Nee, helemaal niet. Nee, helemaal niet. Nee. Maar het is... Nee, helemaal niet... Dat is een inkoppertje natuurlijk, hè. Goosje, man, nou is het al helemaal... Helemaal echt, ja. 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 Ja, maar ik even op het wetter even denken, hè. Wat voor wetter? Ja, voor die plantjes. Ja, best. Doe ik wel. Maar nee, het is ik vind het wel heel bijzonder om hier zo te zitten. Ja. En schrik wat zei, het is het meest bijzondere plekje van, nou in elk geval van Ameland. Maar hier kom je inderdaad nooit weg, dat lukt ik wel. Ja. Nee. Zeker net op deze manier. Nee. En wat dat betreft is het hoe daar is, is mooier als nachts.
Nou, daar is je wel wat meer. Ja, zo. Want dat is wel zo. Ja. En ik ben ook meer van... Of is het eigenlijk maar een slecht idee dat we dit nachts doen? Nou, nee, maar... Dus daar hebben we daar aan. Nee, maar ik bedoel meer zo van wat ik zei zo. Dat er ik altijd een soort te zien is, hè? Op hoe ze in de bosken. Ik ben net meer van de bosken of zo. Nee. Ik ben meer van Wat u zegt. ja, vind ik altijd mooi. Mooi. Maar dat het uiteindelijk ik al is het niks te zien, er is altijd wat te zien. Zo bedoel ik, mijn wetter en mijn zee vind ik dat, ja. En Noor had er helemaal niks mee. En die zei van ja, hoe zit het met de BM dan en zo. En dat vind ik mooi, ja. Nee, ik zei als er niks te zien is, dan is het eigenlijk het mooiste. Als dat dus vrij uitzicht, kun je mooi veel in de zien? Nee. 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 Net meer. Was dat best? Nou, nee, het oude hoes gedaan. Ja, als ja. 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 En je hem dan? Wij wel. Ja? Ja. En dat vind ik fantastisch. Ja. Ja. Wij gaan achter, wij wonen in Rieën, vlakbij Frensje. En bij ons achterhuis, dat is zeg maar de noordwestkant. Zien wij helemaal het veldhoer. Ja. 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 Ja, dat, dus sinds ondergangen die kennen wij tot bijna aan de horizon daar kennen we die zien, jongens. Ja. Ja. En dat vind ik wel saai. Ja, dat is wel lekker. Dat is wel ja. kicken, ja. Ja. Ja, want dat is uiteindelijk een heel, ja, vind ik zelfs ook altijd heel prettig. Ja. Ik heb een tante dan, die wennen dan in de bosken in Zeist, maar die kwam hier voor, ja, uit Friesland. En die zei, ik zei nou, dan mag ik hier even heen, want het benauwt me helemaal. Ja. Maar ja, die hier leefde daar ontmoet. Dus ja. En die net die leefde, die het had benauwd, maar in Ja, het bos? ja, nou dat weet ik niet. Ja. Nee, heel bijzonder. Ja, vind ik. Maar is niks meer waar we het over hadden? Nee, want ik zou het net weten. Nee. Hij is toch nog wat? Nee, ik geloof het niet. Nee. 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 Ik wie heel nieuwsgierig naar die... nou is het overal juist op die volleybal hier en vooral op die, de manier waarop als het erin zit in die sport. En hoe stou die in dat team vol met ego's zeg maar gedroegd en profileerd. Daar hebben we het lang over. Ja. Dat wie wel denk je? Het ding waar ik het meest nieuwsgierig naar weer van. Ja. Hoe gaat het ook in zo'n team en hoe kerst nou tussen dat soort ego's die paard zien te vinden en waarom had wel wat voor keuzes maken daarin en nou, daar hou ik gebreid over. Dus ik ben wel bevredigd. Nou, ik. Dicht bij jezelf blijven. Ja. Ja. En hoe snel verder wordt en hoe snel verder geeft, dat had me heel goed verteld. Ja, dat is echt niet zo moeilijk. Nee. Nee, ja, moeilijk. Het is, ja. Het is aan de ene kant is het heel simpel. Ja. Maar ja, goed, als het, ja, dat is, het is een kwestie van, ja, misschien ook wel, hè, met mijn ouders werken door hier. Hoe is het worden geweest, in wat voor wereld, hè, met die zussen die dan altijd, dus ja, misschien is dat ook wel wat gewoonte. Of ja, misschien, ja, in mijn karakter misschien. En dan nog eens een keer alles wat er omheen komt, ja, je kan ook druk te maken zo om je heen gaan. Ja. Die allerlei dingen van je verzinnen. Ja. Dus wat dat betreft denk ik wel de goede mensen om je heen gaan. Dat scheelt ook een soort. Ja.
En nog steeds. Ja. Er zijn nog eens En de kans is vrij groot ook die jongen hier als zien je wedstrijd inkomt. Dat is nog op dezelfde manier erin stierst. Op dezelfde manier waarom nou, zoals. ik kan me net voorstellen dat er een soort verhoor is zelf. Nee. Nee, ja, ik kom dat ik tevreden ben, dus ja. Dat is ook wat werk, hè? Ja, bliksem. Nee, maar ja, ja. Waarom zie je dan dingen voorstaan, hè? Wat is het slimste wat er gebeuren kan en zo? Is er iets wat hij, dat is zo stabiel, is er iets wat hij ontregelen kan? Verst wel. Maar wat? Nou. Die kanker had hij net ontregelen? Nee. Al dat gedoe en Nee. mooi volleybalman en mensen en dat had hij nooit ontregelen. We zijn vandaag nergens op uitkwam waarvan ik denk van goh, dat zou hem wel eens te pakken krijgen kennen of haar kennen. Zo, Ja. is er? Nou, nee, ik ben misschien het meest gevoelig af de band dan. Ja. Nou, wat mij gebeuren zo. Ja. Denk ik. Ja. Dat gaat ook hartstikke best. Maar ja. En de vrouw natuurlijk zelf, ja. Dat is, dan kom je heel dichtbij me, denk ik. Ja. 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 Dat gaat ook goed. Maar nooit die grote boze droom van god, aan gebeurt eens een keer het grote ongeluk waardoor alles anders wordt? Nooit bang voor? Nee. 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 Wat zei je dan? Men vreest het, nee. De mens lijdt het meest door de dingen die hij onder vreest. het lijden dat hij vreest. Oh, zoiets, ja. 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 Nou, heb ik geen les van. Nee. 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 Je kent ik met de oorzezen. Nee. Oh, glashelder. Ja, toch? Ja. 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 Nou, dan is dat de conclusie van deze nacht. Ja. Nou? Dat is wat dat betreft een hele simpele misschien. Voor mij. Ja, maar goed, er straalt er wel bij. Ja. Dan is het goed. Ja, het is geen toneelstuk geweest. Nee. Nee. Ja, maar die indruk jou stuk net. Nee, oké. Nou, gelukkig. Nee, want, absoluut niet. Nee. Nee. Nee, want soms kun ik heel grut horen en dingen verzinnen, maar dat is het absoluut niet. Dus, Nee. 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 Nee, dat is een mooie conclusie. En ik ga er nog iets doen. Ja, van heel, en ik had heel erg waarderen. Hartstikke leuk. Heel erg bedankt voor de uitnodiging. En ik zou zeggen, als het spraakwater te weinig is, dan is het altijd nog even een limoncello nemen. Ja, de limoncello leeg. Ja. Hartstikke bedankt. Ik vond het echt leuk. Ik zit hier eruit leren. Oké. Hartstikke bedankt. Ik vond het bedankt. echt heel erg leuk. Ik ben blij dat je er wist. Ja. En ik ben blij dat je het je verteld hebt. Mooi. Mooi. Zijn we weer toch weer een heel klein stukje, puzzelstukje hebben we bijlijn, hè? Ja, zeker. Ja, in het leven. In het leven. Ja, man. Ja. Hast je alles? Ik heb alles in het tasje volgens mij. Volle minder dan ik hier. Nou, een flesje drank minder. Ja, hele flessen. Die volleybal is net mooi? Nee, die mag je horen. Jammer, hè? Ja, dat vind ik echt. Ja, hè? Ja, leuk. Uiteindelijk leuk. Ja, mooi. Ja, ja.
Nou ja, ik ren even maar die man onder. Ja, en hartstikke dan best. mag je hem het laatste eindje zelf weer Ja, best. Hartstikke leuk. Mooiste kant weer uit. Ja nou? Nou, vind ik wel. Ik vind het een mooi stukje. Ja, ik toch nog wel aardig wat training. Nou ja, Ja. die kant op. Wat? Hey, hartstikke bedankt. Wel bedankt. Ja. En succes nog even deze weekend. Dankjewel. Oké. Hartstikke leuk. thuis. Hoi. Hey, Ontjen. Jo. Hoi. Hoi. Dit programma waard mij mogelijk maken door vakantiepark Klein Vaarwater, de afslag wonen en loon- en aannemersbedrijf Nachtegaal Ameland.